Het is 30 juli 2024. Het betekent de 5e waansdag van juli. En dat betekent dat we Joet de 172e PC verkeerd hier op het heilige Sjoekelaan van Frenscher. Dat de bal het record. We hebben al heel wat meemaken, Joet. We zitten nog in de eerste omloop, in de laatste partij van de eerste omloop. En dat koers Samar, ik wil dus de eerste verrassing worden. Roelof de Vries, Doopruis is bij. Ja, we zien op dit start naar de laatste wedstrijd op de eerste omloop. Goedemiddag. Dit zijn Hendrik Koostra en Gabriaan van Popta. Zij keert ze maar deze man, de opslager, Johan Sipma. Hij komt uit Lussens, Noord-Friesland. En we zien het, zien Petoer. Jouwer en Twakeliek, 4 van Pjouwer Twakeliek, voor het Petoer van Van Dellen. Ze stien zelfs maar 4,2 voor, 4,2 6 gelijk stiert het Petoer van Sipma op de D. Waarop die opslagkoer Hendrik Koostra maar stuit de bal nog correct retourneren. Hij heeft ook geluk dat die bal nog correct opstuiten, dat hij er nog correct onderkomen koer. Maar daarna bis op stoom kwam, dat zie je hier de bopslag van Popta. Ze kwam van 4,2 6 gelijk op 4,3. Daarna maar 6,2 op 4,4 en steen dus nou maar 4,2 weer voor in het eerst. Ja, André van Dellen, Thomas Dijkstra uit Belsum en Lars-Pieter Verstraeten uit Stiens. Die wonnen dit seizoen nog geen prijs in de eerste haatklasse. Wilst het Petoer van Sipma. Vooral de eerste helft van het seizoen heel goed weer. Ze wonnen maar eerst 4 haatklasse partijen. Een beetje verrassend. En dus ben ze de favoriet in deze partij. Maar dan maar ze wel rekening maar deze van Dellen. Ja, en die had hier een mooie voortdraaiende bal van Popta. Goed op verschot. Nou ja, net goed op verschot kun je beter stellen. En dus Fjouwer gelijk. En de Petoer van Dellen. De 2 slagen verwijderen van een eventuele tweede omloop. En het zoeken al maakt het hem iets stadig op voor de kreker in de tweede omloop. Als deze partij klaar is, geven we daarna naar die kreker. Maar daarna is meer roer. Eerst deze partij. Van Dellen achterin bij Koostra. Net geweldig uit, maar ik krijg net keert. Terug Thomas Dijkstra. Dus een redelijke keerts voorbij de middenlijn. En dan mag hij het toenemen. De PC-kening van Tattoos en Santjen uit Minneskeer, Hendrik Koostra. Dit is weer opslag van van Thomas Dijkstra. Komt voorin bij Van Popta. Gaat richting de boppen. Maar geen keert worden. Ja. Correct nog. Lars-Pieter Verstraeten. Correct steen bleven. Je mag namelijk net maar de voeten achter de boppenlinie steen en dan keren. Want dan is de pineut. Maar er is 2 dikke keertsen. En dus lezen er wat mogelijkheden van de Petoer van Sipma om gelijk te komen op 4 weersing gelijk. Het vier dus 4,2. De Petoer van Koostra stiert alles op de D. Hier al een matchpuntje in. Dus dan neem je dat een keertje op de D steen. Dan ga je een matchpuntje in. En dit is Hendrik Koostra, maar de opslag. Ah, ja, een goede zitbal. Lars-Pieter van Straten, de achterin, die zat ik. Hé, wat was dat nou, Thomas? Ja, en zal ik het de comeback van het Petoer van Sipma maar mogelijk 3 is nog Riga haast voltooid. Maar dan maat ze dus nog één binnenslepen. En die bal, die maat vanuit het perk boppen.
Want de keert sluit maar een paar centimeter van de boppeline. Johan Sipma onder opslag. Had een degelijke opslag. Hoeft dus net alle risico te nemen. Hij moet inwijzen. Oh, hij neemt de wol. Hij neemt de wol. En hij slaat hem op het touw. En dus is die bal boeten. Jongen, waarom neemt ze dan volle risico? Dat hij helemaal het doet. Hij draait goed bij hem bij. Hij had wel die opslag. Een opslag die hij een beetje afsjoen had van Gert-Hannes van Bos. Zou er zelf weten dat hij wel een beetje zijn voorbeeld altijd. Neemt hij de afskiën. Hij is al maar 21 jaar, Johan Sipma. Zijn voldraaiende opslag. Die aan het begin van dit seizoen een heel soort succes mee. Maar nou zit zijn parcours wel voor de tweede keer in deze eerste omloop van de PC op het deer. En dat zou dus de eerste verrassing van de dag wezen. Laatste partij op de eerste omloop. 4 van Fjouwer en Seisgeliek. Lagin Kids en Sipma onder de opslag. Is hij uit, dan is het klaar. Komt nou strak achterin Lars Pieter van Straat. De kit wordt in de woppen. Mat keert worden. Kinnig retourneert worden. Goed pleegt toch Gabriel van Popta. Ja, krijgt het applaus van zijn maat Nick en ik van het publiek. In alle kanten slaat hij die bal toek weer om. De man die hier de PC woon. Maar valt naar de PC werd hij inruilen. Jesse Steenstra en Menno van Swieten Kids. En toen maar de man hier links. Gabriel van Popta woon de PC. En Vot en hij zijn ze. Doei. Gabriel van Popta. Wij gaan verder naar dit seizoen. Of bij deze cyclus naar Rick Minnesma. Dan zit hij het laatste iets wat minder te keertsen. Maar op het begin van dit seizoen ging het... ja, dit is deze Steenstra zelfs. Hier Rogs, Menno van Swieten. Zij staan te wachten op... de wedstrijd in de tweede omloop. Aastje het parcours van Gert-Hannes van der Bos. En dat is de absolute kreker. Want deze man, Jesse Steenstra, kan dit hier... voor de 4e keer op Riegen de PC winnen. En dat is nog nooit iemand slagen. Maar eerst uit deze. Met die bal boppen. Ja, die gaat boppen. Ze leven nog. Knap die hier. Knap die in. Trog Hendrik Koostra. 4 gelijk. En de comeback is volslijn. En dan heb je het gevoel... dat zij er nou ik op en de roer gaan. Zo, dat wil je wel een witte litten. Dat toch mooi. Het moment dat je erin komt. Nou, daar wie het nog net heel inziedig. Je kan je aanstaan wel even een oersjoch van wat er onderuit wat is deze dag. Maar van Martje vanzelf, dit is een spannende partij. Het is de eerste partij deze dag. Maar een 4 gelijk. En de opslag. Gert Boeten, ja, en daar is ik de leading van het parcours van Johan Sipma. En dan ben je een beetje bang dat het als een soort van nachtkeeske uitging in deze wedstrijd. Maar goed, Safir is er net. De winnaar van deze partij neemt het in de tweede omloop op. Het is in de parcours van Auke Boomsma, Mataleyenaar, Jelbe Minema. Ik had een lietse verrassing dat ze die wonnen in de eerste omloop van Peter van Zuden. Nou, de opslag. Ver, gaat die vleenen boppen. Ja, knapje, knapje. Hendrik Koostra zit op het moment dat het nodig is in deze partij. En de opslag weer van het parcours van Van Dellen met Thomas Dijkstra. Komt strak voorin bij Van Pop. Dat gaat heel heeg loft in. Ik ben hem kwijt eerlijk zijn. Liek het richting de kweerlijn te gaan. En schiet achter Jonny Bergsma. Hartelijk jongen. Die wies die bal kweer. Ja. Het waren mooie boppenslagen van Koostra. Maar nou dus een kweerslag. Van Popta.
Dus de score ik in dit eerst van de toer van Van Dellen, maar dan wel achter. Thomas Dijkstra, Manny Belsen. Boeten. Ai. En daar toch zijn nou op de. 2 keer haast het zelf al maar in. André van Dellen, Thomas Dijkstra en Lars Pieter van Straten zien de eerste verrassing van de dag. Haast binnen. En ook is zij het al, maatje. De opslag weer. Strak voorin. Van Popta raadt die bal goed. Ja, op het moment dat hij hem rekt, weet hij het al. Juicht hij al. Juicht hij maakt Koolstrijk. En hij maakt jongens Sipma. Ja, maar de hakken oeresleert. Jippenzucht bij Sipma. Maar ik bij Koostra. En bij Gabia van Popta. Ze gaan terug naar de tweede omloop. Wat ze winnen. Na een 4 voor 2 heeft staan. 2 matchpoints in. Winnen ze toch van de toer van André van Dellen, Thomas Dijkstra en Lars Pieter van Straten. Bedankt voor je prachtige partij. En we zien hem graag. Gauw weg. Bedankt man. Ja, en zorgen we dat een verrassing die er misschien on ziet te komen, door uiteindelijk net kwam. Het parcours van Johan Sipma gaat terug naar de tweede list. Die is nou compleet. Collega Ander Faber stiet nog te wachten op een van de mannen. Ze komen er nou onrinnen. Ik zeg Gabian van Popta op Wijnay Andor. En misschien dat er even een vraag gesteld wordt. Ja, daar zit er. Hij doet sa, Gabian. Gabian, hoeveel opluchting zie je er in die zucht krijgt? Ja. Heel veel. Jezus. Ja, dat je hem zo mag pakken, dat is wel lekker. Godverdomme. Wat een adrenaline weg. Jezus. 4 voor 2 achter, je hem stieren op het deer. En toen? Ik weet het niet eens meer. Ik weet het meer. Maar ja, we rekken op het begin echt helemaal niks in dat perk. En zij wel. Maar je viel langzaam omdat het wel wat omdraaien. Zij begon iets minder te rood zien. Nou ja, we weten wat we kennen, dus dat wij ze beginnen te rood zien. Ja, dan ken ik heel het oors. Nou ja, koersje. God, wat een opluchting. Net normaal. Oh, nee, nog steeds hè? Ja, dat wordt nog wel 15 minuten, hè? God, is dit misschien echt een beetje wat je hem wil nedergen? Want de Oranje Weekend weet natuurlijk net je van het. De laatste krans is al meer als een moanelien. Dat je even op deze wijze misschien wekkers worden worden van hey ho, het is de PC van Matterstien, Joert. Ja, nee, zeker weer. Ik had nog toch niet veel toen we 12 jaar in achter stonden. Ja, ik heb precies zoals de laatste 2 dagen nou, in Arnhem en Soosberen. We gaan precies hetzelfde. Je merkt niet? Nee, in het perk helemaal niks. En nou, de fleurde net in en ik net. Ik liep zo stil als wat. Ja, dan dit ging we echt nodig, want ja, dan hij echt een klote daar. Ja, dan zit Van der Moorn in die koets als regerend kampioen en dan zoest er in de eerste omloop al gaan. Nou ja, dat bleef hij besparen. Maar dat vuurke, dat is nou onstutsen, maar ik hoop je voor je. Ja, nee, zeker weten. Want we missen gewoon wedstrijdritme nou. En nou, in Arnhem rekken we niks, in Soutberen rekken we niks. Nou eindelijk weer deze partij, nou voor mij met 3 boven. Of 2 boeten, maakt niet uit, maar... Dus ja, dat zit je er lekker in. Johan die fantastisch opslaan. Ik heb pick op zaal gelijk op het D. Dus ja, dit biedt heel veel vertrouwen voor de volgende omloop. Nou, even bekomen en vooral die opluchting even zakje litten, denk ik. Ja, dat komt nog wel. Dat komt goed. Dankjewel jongens, succes. Ja, dank je. De eerste listro. Een tige opluchten Gabian van Popma. Wat Andor zei, ja, als regerend kampioen van het Doordoen hier roemloos aangaan, dat hier natuurlijk een hele minder dag bezorgen. Laten we even waarom gaan naar het begin van de dag, want de PC is hier en al traditie. En dat willen we je vanzelfs net onthouden. Want jou het goede voorbeeld. Hier, de koets. Daar komen de winnaars van Verline hier mooi aan. Jesse Steenstra, 3 keer op Riegen Kening, 3 keer op Riegen winnaar Gabian van Popta en Menno van Swieten. Nou, duidelijk is Gabian van Popta is er net meer bij. Jesse levert hier de bal in aan PC-voorzitter Itz Hellinga en die het dan daarna de volgende wurden. Joen hing het tussen zilveren bal weer om de schouders van een nieuwe koning.
En de nieuwe koning, ja, zou het uniek worden. Jesse Steenstra, wordt het een oor? Wij weten het nog net, want we hebben nog maar krek de eerste omloop gehad. De tweede omloop, daar ben we vanzelfs in afwachting. Zat de keertskenners wel weten. Is de partij tussen die twee partoeren, dat van de Oski nemen de Gert-Anne van der Bos en tegen Triemstra. En die koning van 3 keer achter elkaar, Jesse Steenstra. Daar zorgen we dadelijk vanzelfs naar ze binnen volgens mij een beetje aan het inslaan nog. Dus jou dat is de gelegenheid om even waarom te zijn op die eerste omloop. 12-5. Dit is Paul Dijkstra en hij is verantwoordelijk voor de eerste slag op de 172ste PC. Hij gaat boeten en dus de punten van zijn tegenstander. Maar de 172ste PC is los. Willem Heringa onder opslag. Hij is deze week heid worden. Maar op die het erbij voor de PC. Als hij toer zit wel op het D. 400 rijden en zij staat achter. Komt voorin. Die bal gaat voorbij. Ja, die bal is voorbij. En dus zorgen we dat het eerste parcours dat een plaats voor de tweede omloop. Het parcours Paul Dijkstra, René Haan en Rieber Hoekstra is. En dus nemen we Joert Aski van Jorrit Lanninga, Mark Minnesma en Willem Heringa. Hier de opslag komt voorin bij Elzinga. En die slaat die keer toch nog voorbij. Het weer gaat altijd gruts. Dus het parcours van Corné Tuninga, Joram Elzinga en Klaas Pier Fontsma. Toch winnen 402 en 6 fjouwer van het parcours van Juri de Groot, Hendrik Jan van der Velde en Jan Bandstra. Ja, en die schrik blunden ze nog in Libben, het parcours van Jelle Atema op die zijgelijk. Maar nou is het wel heel dreig, hè. Nou is er namelijk 402 achter en skiën naar Seis. Dus 4 keer de kans voor het grote favoriete parcours van Menno van Swieten om die inbruk te maken. Je later maar de opslag komt achterin. Baptiste Steenstra. Die slaat die bal vleende. Bob of Kin. Een van de broekers van de Schoot er nog bij. Nee, je later maar. En de broers Kees en Pieter van der Schoot Ginder. Uiteindelijk toch redelijk roemlees. Maar 402 haalt je. Ja, toch wel de grote favoriet. Joert. Het parcours van Menno van Swieten. Hoe hard zien Wiske Joert? Rick Minnesma en Jesse Steenstra op Wai. Hij is zijn 4e koningstitel op Riegen. En dat zou uniek wezen, hè? Maar je ziet de eerste die dat ooit presteert. Jesse Steenstra terug naar de tweede omloop. Haar coach daarachter. En hier de pupil. Gert-Anne van den Bos. Ik ga Dwane Machine, laatste PC. Kijk dan steken Triemstra, zijn maat, Kind in het tweede omloop, Helly. En dan mag die bal in de binnen. En dat is hier nog. Opzien van de Bos of Sabel. Zoals op je spandoek zit. Boem boem Bos. Hij slaat zonder een eerste verliezen. Zijn parcours, maar Erwin Sielstra terug naar de tweede omloop. Ze winnen van het parcours van Remmel Bauma, Gennebun de Boer en Jan Tiemen IJsma. Maar ze kunnen 4 wisten en 6 gelijk. En dus krijgen we in de tweede omloop de kreker. Het parcours van der Bos in het parcours van Menno van Swieten. Ja, zijn parcours zit op de D. 4 om 4 achter en 6 2. Net al te dikke keert. Dus risico. Maar die opslag en die bal gaat er voorbij. Ja, die gaat er voorbij. Ze hier de hele wedstrijd te vastsprong. Het werd toch nog 4 voor Fjouwer. Maar zoals licht verwachten in de bedoel van Mattenbergsma, Hessel Postma en Pieter Jan Leijenaar. Maar 4 om Fjouwer en 6 2 terug naar de volgende omloop. Ze winnen van Steven Koster, Jorlas van Beem en Patrick Scheepstra. Simpertour had de leiding in deze partij. 4 van het rijden en 6-2. Tweede matchpoint van deze wedstrijd. Kan hij die werkmeidje komt achterin. Maar die gaat kweer. En dan is het dik klaar. In deze partij tussen Allier debutanten. Het bedoel van Harme Sudema en Otta Algra. De jou tussen Jerema Dirk Henk Kupers terug naar de tweede omloop. Ze winnen van Brentjes van BM Jelmin Kaper en Jelmer Foppe Drijfhout. Het parcours van Harbe Suba, waar hij de tweede omloop opneemt met het parcours van Mattenbergsma. Hij is oud PC-winnaar, maar zit in het parcours van Auke Boomsma wel op het deer. Dit is de man Peter van Suden. Eerste matchpoint voortwerken, tweede net. Hij gaat er toch wel redelijk roembleus van Peter van Suden, Allard Hoekstra en Kevin Jordi Hiepstra. Ze verliezen van Auke Boomsma, Matte Leijenaar en Jelmer Miedema. Die gaan namelijk terug naar de tweede omloop. Ze winnen maar 400 rijden. Het 6 fjouwer.
Ja, willen we een beetje bijpraten hoe die eerste omloop die erop zit. Intussen binnen Steenstra en Van der Bos. Ik zou zelf van Swieten en Van der Bos alweer ondergong. Maar we willen even kwart analyseren. Maar Johan van der Meulen, oud-PC-winnaar, analist, aanst bij Roelof de Vries, onskouwend. Ja, Johan, we kunnen eigenlijk wel stellen, geen verrassingen. Nee, het gingen hele gekke dingen wat we van net toch zien. Ja, dan zie je wat spanning in die laatste pot tussen 15 en 16, tussen de parcours van André van Dellen en Johan Sipma. Nou ja, die Johan Sipma en Gabriel en Hendrik Kooster moesten een achterstand omboegen van 4 met 2. Nou ja, want dan kent ze het niet in wol. Ja, leek het echt dat ze... Ja, ze keert het in zichzelf. Ze keert het in zichzelf. In de laatste weekend al wat meer, denk ik. En dat ging in het begin van de wedstrijd ook te zien. En daarna daar komt die beleving in en de wil om te winnen. Nou ja, maar die wil om te winnen, die heb je toch voor? Ja, maar ja, die koek in het begin van de partij, koek die net bespeuren. Nee, maar hoe werkt dat dan? Ja, dat weet ik niet. Op een gegeven moment mag je dat omwakkeren, denk ik. Je moet wat in die wedstrijd komen. Nou ja, ze kwamen er net in. Maar ik wil zeggen dat ze het in een parcours keertsen wat wel heel optimistisch keertste. Gewoon heel wat willen. Fris en een hele beste Thomas Dijkstra die echt uitblinkte. Die echt op en uit heel goed keertste. Ja, en dan ben je wel een beetje verschrokken. Ja, steen op scherp, zei hij. We zullen het zien. Ik denk er wel vanuit, ja. Nou ja, als we dan dat van Menno van Swieten zeggen, die partij, en Gert-Anne van der Bos, die roegelen er mooi eigenlijk wel in. Ja, zakelijk, beide goed, zakelijk keert. Geen gekke dingen. Net volle Jaan. Ik voel ze beide wel goed keert. Er zit beide wel een idee achter. Gert-Anne hier zit er goed voor. Dus ja, ik ging ervan uit dat een hele mooie omloop wordt op het tweede list. Ja, en dan nemen we de parcours Tolven, Martin Bergsma, die hier wat meer in staan. Ja, maar ja, ik wil een parcours natuurlijk wel van kaliber wat ze zinnen hebben. Hè. Ze Kimmerkoor gehoord, die in de windwollen, de oorwindwollers. Ja, het parcours van Steven Koster. En Jordan Lars van Beem, die stikt heel goed de keertje. Dus dat hangt van de Peerlietse balstjes, hangt dat al. Ja, en uiteindelijk Lutsen Matten die aan het lang staan. Daarmee hebben we de eerste omloop wel terugnaam. Wij matten maar gauw naar die tweede omloop, Johan. Want deze partij, daar gaat het om. En ik zag dat er al eerst hing het. Wat denk je zo voor waar? Ik heb op de Oranje Brigade. Ik denk dat die man, zoals ik de eerste omloop jongen had, denk ik zoek me heel inzetten op die man. Roelof de Vries vertelt als het gelijk heeft. En ook gist naar hem daar. Dankjewel, Johan. Okay. Ja, dankjewel Simone. Nou ja, wat hij gelijk had, weet ik net. Maar ze staan wel voor. De Oranje Brigade. Gert-Anne van der Bos. En deze man voorin. Maar de zwarte keultjes. Tegen Triemstra en achterin Erwin Zijlstra. Pakten het eerste bordje op een 6-2. Maar een mooi boppenslag van Erwin Zijlstra. En komen nou ook op een skinnefjouwer. Toch een boetenslag van deze man. Menno van Swieten. Dus al een eerst vastsprong en skinnefjouwer. Ja, het is de kreker van de dag. Het zie ik maar een finale wijze in Joet. Maar het lot had oors bepaald dat ze elkaar in de tweede omloop al treffen. Ja, en hij neemt natuurlijk afscheid naar deze PC. En hetzelfde geldt voor de Forense tegen Triemstra. Dat maakt deze wedstrijd hoe dan ook speciaal. Tegen strekt hem. Ja, tegen Triemstra en Erwin Zielstra. En hoe dan ik, of ze nou deze wedstrijd nog winnen of verliezen. Er komt een einde een riege kwart eeuw tegen Triemstra. Want hij is dwaanmachine 24ste PC. Alleen een god schuil. Had er 26 op zitten. En Jesse Steenstra, dwaanmachine trekt in de PC. Maar die is zelfs een stukje jonger. Dus er bloot er nog één. Kan Rick Minnesma die bal retourneren? Ja, maar staat hem ook weer. Of is het een Keerts? Volgens mij is het een Keerts. Toch dat hij hem uit tussen hoeken waai in één keer over de kweerlinie sloeg. Maar er komt een Keerts listen. 2 Keertsen. Dit is Rick Minnesma, maar de witte pet. Zijn broeke, Mark Minnesma, die hoort ik mooi.
En hier is het alweer Skinner-Size. Rustig on, Sartjissen. Als je dus gewoon de eerste en dan is Skinner-Size achter. Dan net. Onhandig voor zelfs, maar toch. En intussen had mijn collega, commentator Johan van der Meulen de stap maken van Simone naar de passentribune. Goedemiddag Johan van der Meulen. Mooi dat je er bent. Met Jurlof, ja dankjewel jongen. Fijn, had je er zin in? Ja wist, je wist. De mooiste er weer wat van. Trijvaardig PC-winnaar. Maar onder oren tegen Triemstra. 2 keer. Tekens in de eerste 2. Dus ja, Sandor is ik wel een beetje extra beladen natuurlijk Joet wat die stappen. Victoria, doet het wel bij die dat hij Joet op 12-jarige leeftijd op had? Ja, ik heb natuurlijk Joet even mooi sprutsen. Juist jong even. Dus dat nou eens in de 12 weer trouwens. En dat had 24 PC's. Hij had zoals gewonnen, de eerste 2 met mij. Ja, dat doet wel wat. Hè? Ja. Fopper Haan. Frits Mink. Hier Rogsik. Maar tegen Triemstra die de Sjoerd Aski neemt. Kijkt als Gert Anna van der Bos. Tegen Triemstra zit tussen 12-40 hier. Hij is al de leader in het puntenklassement. Nou, voor de meesten denken, hey, wat is dat dan, een puntenklassement? Nou ja, als je een haaklassepartij keert ze en je wint hem, dan pak je 3 punten. Nummer 2, nummer 3 in. En als je al die partijen, 24 jaar lang bijvoorbeeld, keert ze, dan kom je op een aardig puntenaantal. En daar is tegen Triemstra nou de nummer 1. Maar ja, ik heb PC-klassement. Ja. En daar hield dezelfde puntentelling voor. Daar zit nou Hotse schuil op 1. Ja. En wie zit er op nummer 2? Tegen Triemstra. En wist ook ik wat teken Joert Ram had om op nummer 1 te komen. Ik weet dat hij 2 punten nodig is om er doorheen te gaan. Ja. En dan is de finale plakje zo budget dat hij in ieder geval wist is van die 2 punten. Ja. En dan zou hij er doorheen gaan. Dan is en dat hij, zoek ik hem natuurlijk als oud collega zoek hem dat fantastisch gunnen. Ja. Dat maakt natuurlijk wel de echte kroon op zien op alles. Dan heeft hij echt alles wat hij brengen kan, heeft hij dan helemaal. Ja, tegen Triemstra. Dat is een man uit Sint-Japik. Hij is dus al leader van het puntenklassement. Dat helpt het verleden seizoen. En als hij Joet dus de finale helpt, dan komt hij op het eerste plak. Hij komt op Liekershecht als hij deze omloop wint. Maar hij had skill, maar omdat Hutse skill meer 12 prijzen had dan teken, zit Hutse skill dan nog op het eerste plak. Dat zijn wel even volle punten. Maar als hij de finale helpt, dan gaat hij een punt erop hinnen. Dus onthoud dat maar gewoon tegen Triemstra. Maar nog 12 omloop winnen. Om inmiddels gewoon winnaar te winnen van het eeuwige puntenklassement bij de PC. En dat is wel een bijzondere prestatie. En ik ben dan wel benijd natuurlijk, want hij stapt het. Maar hij is nog degelijk heel fit. Hij is, wat ik Joetje heb, nog steeds een van de beste vriendjes. Dan stap je wel, maar ja, je weet, er zijn heel veel oud-keerters die hebben wel invallen op een PC. Zo, ja. En die hebben wel puntjes pakt. En ik wilde de haren. Dus ja, ik ben wel benijd hoe die daarmee omgaat. Dus Dood denkt dat als hij vond die stopt is en er is dan nog een keer ergens een plakje op wat er een blessure is of zo, dat hij nog wel eens oproepen moet. Had het dan om 1 of 2 punten? Ja. Nou ja, ik zoek. Dat zoekt het in het raaf. Ik zoek net vreemd opje. Nee. Tour van de Bos had ik de leading. Volslijne leading. We ben ik haast op de held. Doosarus net. Als ik het goed jette. Is hij Visto hun de favoriet voor deze partij? Of de verwachten ze dat ze winnen? Dat niet meer, hè? Ik heb Joet even een beetje geanalyseerd met teken van de morgen. En die wil degelijk gewoon alle partijen die ze elk man gekeerd hebben. Of channel gekeerd hebben. Wien ze eigenlijk altijd wel de bovenliggende partij. Alleen het jekken vaak om in ieder geval iets baltjes even, maar een boetenslag of een keertsnet of een bal boven. Wel iets dingetjes. Vaak zijn ze gelijk zouden. En vaak zijn ze gelijk. Dat ze om het kwart staan lussen. Maar ze winnen eigenlijk altijd wel de bovenliggende partij. Ja. En hij heeft uiteindelijk te vaak te min van hem won. Dus ja, als dat er Joet al wel uitkomt en gaat anders slaat gewoon goed op. He, wat hij tot op dit moment doet. Zeker. Nou ja, dan schat ik de kans op die man. Daar hing het ik een soort van af van de opslag van Gert Anna van der Bos. Nou, daar valt nog een heel soort mooi teken. Door dat teken helpt altijd een dikke voldoende. Erwin doet zijn ding wel, denk ik. Die het ondersteunt. En net zo'n soort flaters. En dat gaat anders er echt voor. Ja, dan is het Tourwest echt wel degelijk rekening in mijn horen. Dat ligt zo nou tegen Xien. Skidder 4 weersten in de eerste omloop terug. En nog altijd geen eerste in. Al gaat deze bal boeten. En weer het jou gelijk. Ze is beleven. Weinig bal aan boeten. De eerste bal die hij opslaat gaat natuurlijk vanzelf boeten. Ja, dat hij een meestal, hè.
Als ik nog maar even heel de Lisk van deze man Rogs met een verswieten. Hele zoen al les was zien. Lisk, geeft Lisk van Lies overigens. En dit is de Sierstra. Wij moeten, nee, ja wel. Zie je samen zien, Johan? Ja. Je boeten. Ja, de wetten van, ja. Ja, dan zie je jou het waar voor en denk je dat je op waai binnen naar de skinnertreien eerst. Dan ga je echt een grut gat te pakken. Nou werden mogelijkheden om op het waarmien te komen. Maar de light een hele lietse keert. Ja. Dan had je er 4 meter van. Dus in theorie zo'n je van de tweede gelijk. Ja. En dan luidt de druk weer bij Menno. En, het parcours wat eigenlijk Skinner 2 eerst achter zit. Dus, Wat doe je met deze bal dan? ja, ik denk dat elke bal achter iemand. Dat gaat ik. Maar gaat ik voorbij? Oh, gaat net voorbij. Nee, hij keert hem heel knap. Rick Minnesma, goed in. En dat hier is wel even nedig, dat merk je. Tjisse Steenstra bleef rustig, dat merk ik wel. Rick Minnesma had wat meer vuur in zijn spul. Zullen we maar samen schreeuwen? Nou ja, dat komt een goed, hè? Een stukje uit, ontlading uit. Hè. Nou ja, daar zit wat spanning op, dat kist wel zien. Ja, dat maakt er even aan. En om vrij te kunnen keersen. Nou ja, we hopen dat met deze bal gebeurd is. Zo krijgen ze het eerste van deze Duits in. Het toer van Gert Anna van der Bos. Menno van Swieten. Voorin. Met tegen Triefstra en een Kids. Net altijd dik. Lezen de voeten van de skijochter Johnny Bergsma. Hij ik van Matten Bergsma, die ik nog mooi doet. En ik kan zeggen, dit is op het helft van de finale. Want ze de eerste omloop keurig hoe leven uiteindelijk maar 4 van jou won. En dit is Tjesse Steenstra. De klopt man dit seizoen weer. Ja, mooi voorin, maar ik nog wel aardig uit. Nee, net aardig uit, want die was kweer. Zonder stuit voor de Sietline. En dus de punten van het parcours van Swieten. Ik denk wel dat dit een heel wichtige eerste wordt. Want we spelen de league af met de trein in. En waardoor het parcours van Menno door die dan is er wisseling. Is dan Tjesse de man die dan het spel loeken maakt. En omdat misschien Menno net heel nog fit is. Nee. Dus ik ben wel benieuwd hoe dat daar zijn de partij zich aan het pappen zal. Ja, nou de verminste opslag van Tjesse Steenstra. Teken, ja, goed genoeg. Ja, net waren we een geweldig seizoen. Het parcours van Van der Bos, maar in een haatklasse partij woon. Wielst deze man in blauw. Het waren binnen onwer een goed seizoen. Ze woon 6 haatklasse partijen, daarmee ik de meesten. En de laatste, zoals volgens mij, ja. En, nou, het begon een beetje in het begin net geweldig. Nee. En van mij weer dat ik lietse pijntjes, wat blessures. Nou. Ja, van Swieten is ik wel eens vervangen. Toch Hans Wassenaar. Volgens mij ziet hij nou ook wel kleren om weer in te vallen. Hij is de man die in theorie niet vallen kun je bij deze man. Was het pensioen? Nee, ik heb hem net jongen. Nee. Ja, goed gereturneerd. Zo, daar hebben we hem. Hans Wassenaar. Ja, Hilke Bruns van Duim. Ja, daar staat de PC ik maar gewoon. Nee, ja, Bol, maar Hilke toch? Ja, Hilke. Hij is maar pensioen. Maar de keertjes die maar pensioen binnen, die bestaan haast net, want ze komen altijd weer om. Nou ja, dat joekt niet zo. Dus ik ben wel benieuwd hoe dat de komende seizoen altijd nog wat gebeuren gaat. Ja, je zult haast een hekje op je punt. En dan komen ze door hem voor. Nou, ik ben... Hoe best beschikbaar? Ik net meer. Nee, zo mij net met de belling. Dat is... nee, dat is clear. Dat is verleden tijd. Oh. Best op, ja. Oh.
Zo. Ja, als Van der Bos dat kin en dat volhoudt. Ja, dan is het in genieten, hè. Ja. Dat maakt het kist dan ik wel heel mooi. De opslag van deze man. Ja, Maar ik moet zien hoe dit bal zich met voet draait, hè. En ja, het is zo mooi wijzen dat het nog één keer hun kant uitvalt natuurlijk. En verleden dier. Ik in de hele finale in deze man natuurlijk. Toen ging ze 3 matchpoints. Ja. Die het Van der Bos net pakte. Dus ja, hij zal heel graag willen dat het duurt al die bos lacht. Ja, de braak zal zoet smaken als hij deze pakt. Goed, Safir is er nog net. Ja, die bent fantastisch op, ja. Ja. Ja, ene staarbril. Als hij dat doet, hè. Die gremieter giet in zijn eigen. En dan de blik op oneindig soms zelfs. Het is een loopbal. Zit er lekker in. Ja. Hij eigent daar soms, dat klinkt wat lullig, soms zelfs wat onsympathiek in het veld. Ja. Maar dat is hij net. Hartelijke vent. Boet in het veld. Ja, boet in het veld. Ja. Ja. In het veld soms op winnen. Maar ja, dat is de wil om te winnen. Ja, dan koest hem ik wel eens shitten. Ja, shit is een groot woord. Hij denk ik van mij dat wel enigszins respect. Maar ik heb wel eens onmodderen jongen maar minder goden. En dan had ik wel eens gedacht, nou dat mag wel eens een beetje minder. Maar uiteindelijk dat we eens in het begin te hij had ik wel bijleerd. En hoe ouder, hoe wiezer zit nog even. En wie is het dan gemeen of vervelend of hoe de grens ik of dat toch? Ja, dat voelt op zich wel mooi. Ja. Natuurlijk, we zijn er al wel een keer heen gegaan en dan ben gewoon een categorie keertje. Ja, die houden er gewoon van om daar een beetje te gingen. Psychologische deel van het spel. Zit er wel een beetje bij. Ja. Auke van de Graaf Koen dat en dan winnen Peer die Koen dat. Dus aan de andere kant zorgen dat het parcours van Paul Dijkstra op Fjouwer om in je vastbank komt in de parcours van Corné Tuninga. En dat doet me goed natuurlijk. Door Bitgemer. Ja, wij volgen natuurlijk deze kreken. We hebben het parcours van Van der Bos ook wel weer op een zijde Fjouwer komt. Ja, dan is het ook wel een teken. Hij had er zin in. Het teken is een van de weinigen die dat doet. Dat die ook al in zijn begin tiet. Dat hebben we eigenlijk een beetje. Komt een beetje bij druk van de leesdag. Gewoon echt draven naar het perk daar. Schillitten dat ze zin om heeft. En kleerstingen. En dat een chance aan de tank van bliksem. Dat is het psychologische deel. Ja. Ja, ik kwak al de hele seizoen wat maar zien lisk dus. Met over Zwieten. Vooral bij het afzetten wat. Dus bij die opslag ik wel wat. Ja, nou weer met hier ik wel helemaal de oer in, hè. Nou ja, nou weet ik wel denk ik wat er gebeuren gaat. Ik denk dat Tjisse het oernemen gaat van Menno. Tjisse pakt van dit moment denk ik voorbij is. Ja, daar luidt eigenlijk wel wat druk op de schouders van Menno. Hij maakt het wel. De laatste week hij zijn lid dat ze het vaak binnenkinders zonder hem. Dus ja, dat gaat ook in het kopje van Menno zitten. Ja, ik interviewde hem wat 2 weken nog bij de Rengers Die. Toen zei ik van nou, wat is eigenlijk de kans dat het wel per se hel is? Hij zei 100%, geen twijfel. Ik zie dat ik toe het idee, ja, het fietsje nou het pak denk ik. Over het oornemen van de opslag. Ja, dit is online. En als ze wat willen dan volgens mij onderblikken te zien. Dan kijk het als je in Menno staat daar in de middenveld. Dat kan het ook, want ze kunnen het. Wie maakt het nou hier de beslissing? Dus ik denk dat Dirk nou hier de troflee de trainer hierachter, ja. Nee, ze doen het net. Oh, nee. Ze doen het net. Vind ik net een hele toeke beslissing, denk ik. Want uiteindelijk is de man de beste keer van Friesland. Hoe meer dat hij doet, hoe beter die wordt. Ja, wat ik energie hoor van het heli van eventuele hele finale of finale. Maar goed. Dit doet hij goed trouwens. Dit is heel moeilijk. Blokkeert. Dat wordt nog een heel iets keertskoer.
Ja, mocht hij Joet winnen, Tjesse Steenstra, dan is hij de eerste keertster die het 4 keer achter elkaar de PC woen had. Mooi koningstitel. Dat mag nog wel wachten vanzelf. Als hij dan niet koning wordt zelfs. Ja, ziet nu als ze er nog wel één bij mij. Ja. Maar die kans is, als ze het dan winnen, dan heel groot de kans dat hij dan koning wordt. Gebeurt ik haast altijd in dat degene maar een dubbelfunctie de koning van de PC wordt. Vaak wel, denk ik. Haast altijd zit ik, maar Haast iets hoe dreun. Nee, het is vaak een opslager. De verweerste op of de achterin. Dat is wel vaak zo. Dobby is de van beste opslager. Ja. 1 keer koning, toch? 1 keer koning. Ja. Nee, dat betekent dat ze is. Hij bent het natuurlijk nou ook net meer in Bitgen. Hij de man met Triemstra trouwens. Ja. Ryan Triemstra zelf links. Kist de spanning ik al is nou bij de man. Ja. Nou, ik kwam haar Simem van de Monik toen ik onder in de kamer en zei ja, het is nou ook wel goed zo. Vorig jaar hier ik het verfilmd voor als je ophouden weer, maar nou is het klaar. Dat is 42. Alles heeft een einddatum. Ja. Hoe weer de stoot is het ophoudest? Maar hier is 4 terug, denk ik. 24, 4 terug. Haast 20 jullie. Nee, 2016 dat ik stappen volgens mij. Oké. Nou ja, ik kan me dat wel voorstellen. Ik speel ze maar Gedien, dan werd een vriendin van Teken. Ja, je bent natuurlijk wel van april, mei tot september. Ben je elk weekend zoet. Vakantie de rekening mee houden, trainen. Jidjes, feestjes. En kist ik net bedenken. Alles, het speelt al in mooi. Alles gaat gepland weer om het keertje heen. Ja. En vooral in die familie. En daar leeft keertje gewoon. Teken Triemstra en Gert-Anne Verbos die dus ik ophoud. Want Gert-Anne is 36. Krijgt, als alles goed erin, dit is zijn tweede bandje ik. Maar je merkt wel dat de kids wat jij erop houden. Dat wel een beetje een trend is. Teken is dan een uitzondering, maar... Ja, nou, ik zelf 24 ben, maar van me begin terug 22. Dat zie je niet in. Dus ik ben nu 41, dus dan heb je 22 denk ik. Dus ja, dan zie je niet terug hier dan. Nou, dat is wel een opgave. Wat wie bij dan de uitdaging? Ja, de uitdaging op een gegeven moment hij je alles won. En een PC kon ik me echt wel voor opladen. Maar ja, je moet ook nooit plakken. Daar werd net zo volle mensen binnen. En daar hek ik op een gegeven moment zien. Het sociale leven is ook wel belangrijk. Zielstra, maar opslag achterin. Maar de boeten, ja, die nevens maar 3 achter elkaar boeten. Ja. Denk ik. En dan gaat het toch rap. En opslag van Swieten om weer rond te komen op 3 om het 2. En het slag het. Want het Teken, nou die wel mee, die zit niet het idee. Komt de keers net voorbij en dus 3 om het 2. Ja, meer dan nog van Harm zelfs. Bij de die won heel makkelijk Fortune eerst. Ja. Maar Koes Teken die wil je gewoon weer beginnen. Is voor iedereen bewust van zelfs. Nou, bewust weet ik net, maar als ze deze pakken, dan komt een keertje, maar een keer. Ja. Ik denk dat hij hier beginnen wil. Van Swieten. Tegen Triemstra, ja. Ik denk dat hij onder goed. Die zult toch wel weer rond. Nee, mag het er keertje van.
Waarom maakt hij hier nou een keertje van en slaat hij net retour? Ja, ik denk dat het geloof in hemzelf goed is. Dat hij zelf viel dat hij goed is. En dat hij... Het is wel een aanwaging die niet maakt het net volgens mij bewust. Ja, dit is echt gewoon bewust. Dit is... En uiteindelijk... ja, hij heeft een hele goede opslag om. Maar dan krijg je nou iemand die nou beter is. Ja. Steenstra. Nou zelf. Mooi uit nog. Komt er heel eind. Kan er net onder komen. Nee, daar laat de Keerts. 2 Keertsen en dus wissel je van kant. Ja, vrienden, woen zij. Tussen Steenstra en Menno van Swieten. Jeremy Gabian van Popta de PC. Fontenay. Hassestel maar Rick Minnesma. Die woonde per se nog net. Rick Minnesma, dit is een man maar de pet. Toen was nog eerst Tjissinheid, denk ik. Toch? Simon Minnesma? Ja, wel eens. Ja, krijgt wel. Ja, toch wel. Ja, ik denk het haast. Wel net. Ja, het zit er zo wat, denk ik. Ja, ik denk het wel krijgt, ja. In het seizoen, denk ik. Voor hier nu mijn naam. Simon Minnesma nou uit de Roriep al lang. Ik keertskwallen. Dus de bal gaat boeten. Ja, dat wordt de volle voet, ja. Op die liedje keert ik nog. Dus de joggen bij die orenpartij tussen de parcours Corné Tuninga en Paul Dijkstra. Dat het intussen 4 om 1 is van het parcours van Paul Dijkstra. Die kijkt op jou om in een 6 gelijk pakt het eerst. De parcours van Paul Dijkstra dus nou 4 van Paul Dijkstra, Nederhaan en Rieber Hoekstra. En Zemischen hoe zit maar de opslag van Gert Anne van der Bos. Die krijgt een soort boeten bij RW Zielstraf vooral. Ja, dit wordt Rick Minnesma toch wel aardig naar wat de Keerts, hè? Ja, de Keerts die is net voorbij. Is net voorbij. Nee. Dus goed, die terug van der Bos. Van der Bos, de man uit Mantrum, van in uit Holwert. Werpt die linkerhand, hè. Daar kun je niks mooi. Nee. Zo, dit hier nog een witte on Rick Minnesma. Bloed natuurlijk wel een keertje hoor. Ja, dat is maar goed zeer. Ja, volgens mij op het Tomme. Ja. Toch wel eenmaal de linkerhand, ja, maar die ben hut. Een keertje zal die komen net maar de bus. Hij is maar 20 hier. Rick Minnesma. En die kan een keer tweede en derde worden. Dit hier maar uiteindelijk gebeuren voor hem. Erwin Zielstra, nou wel in. Ja. Maar wij net een dikke keerts. Ietsje verder dan die vorige. Nog een keer moesten ze dat we zo gaan naar een partij waarbij bij de partoen ongeveer weer binnen. Trein met 2 en 2 gelijk. En een concentratie weer bij de broodje bakker uit Bitgemolen. Droriep, hè? Ja, inmiddels Droriep natuurlijk. Ja, de goede start. Goed weer om. Nee, komt er net. Tenminste, ja, hij wat een rol even keer, hè? Ja. En de vastsprong weer van der Bos en die. Ja, het is Steenstra wennen opgegroeid zelfs in Bitgemolen. Druk het bij de bakker in de Lietse Tjerkstritten, Kleine Kerkstraat in Ljouwert. Als je het heid, maar niet tussen Verhuizen naar Droriep.
Dus keert hij daar nou ik Thierry met Rick Minnesma bijgeleek in het afdelingspartour. En Menno van Swieten, de man uit Pines. Verheen uit Pines dan ik. Nou gewoon op slag. Tegenstrief daar rekken hem goed. En gaat richting de boppen. Zij zware pasprongvaart van de Bos. Belangrijk voor mensen wel. Vooral als eerste de fjouwer eerste bereiken. Dat is toch een mentaal tikje. Vooral voor deze man denk ik, Menno van Swieten. En wanneer neemt Jesse Steenstra door? Nog net. Maar ja, wanneer komt het moment? Hè? Ja, toch was het moment al riep. Ik hier op die coaches zie je dan hier het al zo 4 West. Dat heb je hem nou. We hebben teken wat te makkelijk zoeks is. Maar deze keer weer om. Kijk dat stuitje verkeerd van Rick Minnesma. Keer dat nog wel. Maar goed, toch weer volop mogelijkheden van het parcours van de Bos om het te maken zien dit eerst. Dan teken Braal wel voor deze bal. Dat hier wel in. Ja. En dan hier die weer maar eens eerst hier begon. Dan hier de druk weer gigantisch best bij het parcours van Tjisse. Van der Bos. Strak voorin, maar ik goed u Jet. Die gaat op, ja. Die is genoeg, dus fjouwer op het waak is net voorbij. En de parcours van Tjisse Steenstra. Deze man zit toch echt wel onder druk. Nou, serieus onder druk. Fjouwer op het waak achter. Ze kom ik even bij elkaar. Even kwart door list van ja jongens. Die op dezezelfde wijze terug. Of, Luister je nou naar Johan van der Meulen. Ze had het nou nog een eerst hacket. Dan is het 4 van het waar. Ja, dan, Ze hebben wel een beslissing naam. Dus André Tolsma. Ik korfbalcoach, maar ik keerscoach zelfs. Peter Tolsma zelfs. Ja, André Tolsma is... zijn broer. Die is meer aan de kant van Tjisse Steenstra, zullen we maar zeggen. Die stiept het hem wat. Boeten. Dat is wat geharrewat tussen Rick Minnesma en Gaetan van der Bos. Boetslag van der Bos, maar het kan wat laaien nog. Dit is Dirk van der Leest. Tuurlijk. Ja, aan de horenkant is het clear maar de eerste partij. Dus hebben we de eerste finalist. Heerlijk geweest. Ja. En dat is het parcours van Paul Dijkstra, René de Haan en Riemer Hoekstra. Die mij 4 om in en 6 gelijk. Trok in naar de tweede list. Dat ben dus ik de Tjistanders Aast. In de hele finale van de winnaar van deze partij tussen Van der Bos en Van Swieten. We wisten hoe dan ik dat in parcours. Die eerste fjouwer parcours. Dat eigenlijk de verrassing voor de dag wilde zoeken. Min of meer. Want ja, dat zijn al die parcours die net vaak 4 komen. Nee, mooi blokje, mooi voor Paul. De laatste weekend gaat het echt wel crescendo. Is die goed keertje. Ja, dit is toen ik van de eerste haaklaspartij won. Ja, dat klopt. Weer leuk, hè? Dat klopt net, want hij had natuurlijk volle vaker bij Hans en Tjisse wonnen. Hij heeft wel meerdere haaklaspartijen. Dus die kloppen net. Ik had het echt lezen, toch? Ja, nou, die tekst heeft een letter opgepast. Oh, echt weer? Ja. Zo, die poppen. Ja, die gaat boppen. Oh, je kunt net boppen, hoor. Ja.
Een discussie. Het is natuurlijk wat is de bal wit. Ik denk dat het een keertje is. Hoe jouw is hem nou? Nou, ze kinderen in elk geval zelf omleidt. Volgens mij werd een keert. Ja, ze hingen een keertje op. Heb je hier in de verhelling? Hoe rekken tekent hem goed? Ja. Zo hij zit wel goed, denk ik. Maar de vraag is of hij hem keert of dat hij hem vast houdt. Ja, ik denk dat dat de discussie weer. Nou, en ik zou zeggen als ik dit zag in de verhelling, hij houdt hem vast. Doe net? Spreekt u, Johan. In de verhelling, het liep er wel op. Ja, het liep er wel op, ja. Het zit tegen Isilet op zee. Even mooi. Het is net een beslissende slag, gelukkig, wat dat betreft. Want dan ga je wel een soort discussie zelfs. En dit is de bal geen kweer van Rick Middensma, die er wel maar even lekker in zit. Skinner Seijs. Dan gaat hij boven, hè? Dan gaat hij boven, dan zou ik het kweer. Skinner Seijs. Zou ik dat? Ja, oh, sorry. Dat was me wel corrigeren, ja, jongen. Daar ben ik voor. Ik bedoel boven. Zo, daar was er echt verstand van. Valt hij, hè? En dan kiest maar weer zin. Dan heeft hij een aardige voorsprong weer. Krijgt dus een periode eerst verlien. En dan samen weer Skinner Seijs. Ja, Twee bal boeken en dan niet in boven. En dan help je in weer in het zadel. Ja, kijk op trein om in. Wie ik niet in Skinner Seijs trein om 2. Nou, Sjouwer om 2, West Skinner Seijs. Ja. Als je ze nou dan Steenstra en die ik op Sjouwer om 3 eenvoudig kom kennen. Opslag voorin, betekent direct een doeltje. Ja. Dan heeft dus jongen waar het nou verdedigd opslag. Ja, het is er. Ja. Dus, had het toch hoernaam dus van Menno Verswieten. Ja. Het koehengen door. Nee. Nou ja, je kan achteraf zelf nog steeds net jij dan maar het verliezen. Maar goed. Zou 4 binnen nog net. In Korshoorn, nou de tweede achterin dit keer bij Zielstraat, die is beter. Komt een heel eind en Van Zwieten kan hem zelf nog een stukje weer ombrengen. Lietskeers dus van 600 meter. En de opslag van Gert-Anne van der Bos. Die weer even lekker wat risico in die bal is ik in. Dus we zorgen dat aan de andere kant de partoer van Harmen Sudema, debutante partoer, Kleer Makkets voor de tweede omlooppartijtje in het partoer van Maarten Bergsma. Van der Bos om in het eerst te blowen. Strak voor Ingo. Oh ja, dat is wel knap, hè. En je zoon zei, je wil alleen maar de handen voor dat bal op zo'n liedje keert, maar dat lukt niet eens. Maar zo'n snelheid en zo'n knik. Omdat die knikker dan saai in zit, zo is zoals de mik. Ja. Nou, zoals dat op de televisie misschien net, maar deze bal, daar ben echt kanonskogels, hè? Ja. Ja, de snelheid neemt in zo'n slow motion natuurlijk wat maar ze zijn heel hut. Ja, tot de knap. Ja, als ze nou nog op zijde komen. Wie is Skinner Seijs? Het is Seijs Sjouwer. En de opslag weer van der Bos. Komt de wedstrijd kanonskogel. Ja, maar wat moet niet. Dus is er dan toch uiteindelijk nog het eerst. Kom je het Seijs Sjouwer weer waarom? Maar we willen toch draaien Sjouwer. Gewoon in het voordeel van de partoer van der Bos. Oh. Nog altijd de leading. 16 mei, misschien 12 voor, 3 voor. En Fjouwer om 12, nou Fjouwer om 3. Rick Middensma slaat hem berocht op Van der Bos. Kan hem heel lang weer rondbrengen. Maar Van der Bos is juist van de opslag.
Ja, dan mag hij weer. Erwin Zielstra. Utrecht Littens komt er. De jongste van dit tour, Iwai. Had daar de 30 van de 3 zo'n dikke. Hij is dan maar 29. Toch ik ontwaan de machine of de PC. Nick keer Kening West. Inke Boen. Dit is weer een mooie opslag van Tjisse Steenstra. En de eerste punten in het eerst van Swieten die. Tekenraad hebben we nu iets goed nat. Nog een keer, Erwin Zielstra. Nou voorin bij Rick Minnesma, ja die weet er ook wel hier mooi. Hoppa. Samen het lekker te pakken nou, op het doel van Swieten. Rick Minnesma zie ik het get aan Van der Bos weer op. Van der Bos weer even met Tomke omheen richting Rick Minnesma. Cynisch Tomke. Dan heb ik het idee dat hij ook hoor echt lezen. Maar hij straalt nou in ieder geval een beetje weer wat uit. Ja. Ik voel hem heel timide. Ja. En uiteindelijk hij misschien dat ik even nodig. Nog altijd onder opslag. Ja, Boeten. Ja, Hij jouwt het vlot, hè? hij had een soort flaters, hè. Hij had al, ik denk al krap rond 3 eerst een versmieten op deze manier. Ja, er zit toch ook wel druk op hebben staan. Omdat ik weet dat hij bij 2 verdetters zit te keertsen. En dan in de positieve zin van het. Die ik nou eens een keer Joert Arski nemen. Ja. Er zit toch ook wel wat mee dwant, kan je me zich voorstellen. Ja, hij valt een beetje door de mand. Goed, als ze al op jouw gelijk komen, is er zelfs nog geen monoboord. Maar op dit liedje keertje binnen ik nog wel mogelijkheden van het doel van der Bos. Maar het is wel Steenstra onder de opslag. Achterin, Zielstra, nou wel goed. Nee, Bennett. Rocht op Minnesma. En Minnesma werd pot. Dat baltje daar pakken. Werd Van der Bos even op ziekje. Ja, hij daar de boel even uit. Ja, voor het publiek toch ook wel lekker. Van der Bos, dit ben ik wel een pietje, maar hier had ik het idee. Ja, die baalt ook. Want ja, hij staat natuurlijk zelf goed op te slaan. Zo, hier hebben we nog even. Dick Minnesma richting Van der Bos. Oh. Hij laakt het er wel op. Ja, een boer met kiespijn. Precies. Jouw Gliek. Het is wel verslijning in Liekwicht. Ja. Dus er komt weer om, ja, let maar op. Ja, maar nog een keer. Erwin Zielstra, Rochting de Bopper naar links. En nou Rochting de bek van. Het is een Steenstra. En ja, die wie het stuit, denk ik. Ja. Ja, daar werd teken light. En bloot hij. Schiet toch er internet op aan. Wacht het even aan. Aan het net zoen. Maar daar komt hij toch wel liggen. Erwin ik nog eens 2 keer een slaanbare bal. Nou, als het het verschil even een maatje wordt en goed beginnen wordt. En even, hij maakt het verschil dan nog net, hè? Nee, en dan maakt hij zijn bal maar dan even. En die moet dadelijk ook alles winnen. En hij kent het leermaatje, want hij krijgt hem alle bal. Nou, eens even zien als het ook in krijgt. Dit is hier wel een logische kaart. Hij moest de Van Berstopslag oelitten. Maar nou, de Van Minstopslag dan. Van Swieten inderdaad naar achteren naar Zielstra. Die rekt het in goed. Ja. Dit is lekker met je zelfvertrouwen. Die komt net weer op. Dit is dit doen we terug. Wat dat betreft hadden ze wel de leading. Ja, dat is wel even nedig, Erwin Zielstra. Zit ook net zo vol het wel, maar in positieve zin, maar het zelfvertrouwen van Menno van Swieten. Nou, voorin. Ah, die gaat. Nee, die kweer. Die gaat kweer. Ja, punt voor Van Swieten. Dus die blijft maar wijzen, Menno van Swieten.
Even blazen in de haan. De wand eromheen. Hij maakt het zelf, hè? Hij maakt het zelf, ja. Zijn heid is wandemakker. Ik denk dat zijn hart is en nog maken het. Boeten. Nog altijd verder vastkomt van der Bos. Ja, zo op de dwanlijst natuurlijk, hè, hoe die wanden. Hoe licenties en wat ze maatje maar en hoe ze dan precies uitzien. Nou, wat denk ik nou, hè? Kan ik net volle zin niet. Ik ben opslager. Ja, dit is Reiner Triemstra die. Dus ik wanten maakt. De heid van deze teken Triemstra uit Sint-Jabik. En dit is de man uit Burgum Tusken. Daar went er nou. Menno van Swieten, de opslag. En die gaat richting de boppen. En die gaat boppen. Ja, ze houden ze wel de lead in de partij. Hè. Ze komen weer rond van Fjouwer om het 12 jouw leek. Toer van Swieten. Denk je misschien dat ik wil heen klappen, maar dat slag het zo op dit stuit nog net. Ja, de bottleneck die loopt bij beide partijen onder vermeest. Ja. Of het nou Erwin Sielslees of Menno van Swieten, daar pakt het perk goed algemeen de punten. Ja. Ja, dan moet hij het wel. Gaetano van der Bos. En opslaan, dat kun je niet wel. Als Saus hier op een spandoek zit, boom boom Bos. Ja, dus dat is een keer die bal kans lezen moeten. Boom boom niks. Zij is Fjouwer. Ja, die kijkt op 6-2, nou op 6 Fjouwer. Hij kon niet gek misschien wat meer risico nemen. Ik denk dat hij dan nou en ik denk iets minder risico. Of is het toch altijd alles of niks bij hem? Ik denk de voorzijde wel dat het altijd alles of niks is. Ja. Zoals nou, maar en nou is het alles. Nee, is clear. Ja. Hij kreeg hem eigenlijk best wel goed uit. Het is steeds daar. Maar ja, wollen we de veerlijn in. En dus de eerste 4 botjes en nog altijd de leading van het parcours van Gert-Anne van der Bos. Johan, stelling. De winnaar van deze partij ben ik de PC. Dat dwakt nou net eerlijk te zien. Nee, hè? Nee. En als ik nou dwing, ik... mag kiezen, ja of nee? Als de yield opzetten, maar slik het straks is. Dan al. Ja. Net te volle. Nou, de harde jongen. Daar reken ik letter op een duiver op haar. Van der Bos. Strak voorin bij Minnesma. Kit oer de poppen. Nee, ik weet wel waarom. Maar een iets stikje. Slaat hij hem weer om, dus een kids. Dat doet hij toch heel knap, ja? Zeker. Nou, Erwin. Ja, ik komt verder druk op zijn schouders. Ja, begin nog een keer maar een mooi keertje. Dan hoeft maar 1 keer. Maken ze die zelf heel makkelijk. Webboeten, ja. Nou daar kost het ze net de kop. Maar rond het eind als ze verlengen. Dan al. Nee, maar dit is al het 4e eerst dat hij zo begint. Ja, en dan bedoel je ik onder opslag. Laat teken keert van hoe erin zitten. Nee. Ja, hij komt er heel lang. Toen dient toch ik wel, hè? Want het zwacht ervoor dat die tweede stuit
Die net var de tweede stuit nog bij Tjesse aan komt. Nee, dat kun je zien. Hij helpt net voluit, want dan hield hij er misschien wel aan. Ja. Maar ja, dan teken weet als ik hoor dat hij een keer het lezen mag. Maar wel een mooie pot om te beginnen. Ja, lekker. Een hele finalist hebben we al op het toer van Paul Dijkstra. Er komt een tweede hele finalist bij uit deze partij. Dus de tweede wedstrijd op de tweede omloop. Hier bij de 122e PC. En dan hing het een soort van twee man, maar een soort historie. Tegen Triemstra gaat dan van Bos die Arskenim. En hij, Tjesse Steenstra, die een recorddel zet ik in. Maar zit nog 4 fjouwer achter. En het wordt Twageliek. Goedien door tegen Triemstra. Tjesse Steenstra te makkelijk voorin. Ja, want Tjesse Steenstra kan dus voor de 4e keer op Riegen de PC winnen en koning worden. Hij had het op 3 keer op Riegen dingen. 2 man binnen jij er niet slagen. Oh, Menno van Schieten gaat om de trog. Ja, en ik denk maar dat toch maar even nemen, want het is een record wat hij brekken kan. Maar het lijkt erop dat het zo staren gewoon net slagget. Tino Schuurder in 86, 87 en 88 4 keer of 3 keer achter elkaar op PC-kening. En Lambert Polarides in 1887, 1888 en 1889. En dat record zo Tjesse Steenstra dus verbrekken kunnen. Maar ja, hij zit nou wel maar 4 fjouwen en fjouwen 2 achter. We hebben. Dus een man wel wat. Hij maakt flink onder de bak. Tjesse Steenstra. Ja, dat is tegen Triemstra. En dat wordt viert. Dat wordt juicht. Want hij won er al. Hij won nog even terug. 42 hier is hij. En hij straalt nog wat uit, hè? Zo. En dat mis ik eigenlijk een beetje bij Tjesse. Ik vind Tjesse net. Ik vind hem timide. Ik vind het parcours timide. Ze staan op het eer. En dan hebben ze Likas verleden hier wel een heel soort matchpoints in dit parcours. Maar ik denk ervan dat ze dit Joert wol al maatje. Drie keer op Riegen woen hij de PC. Tjesse Steenstra. Maar nou liep het erop dat het clear is. Is dat ik? Uitslag is daar van Erwin Sielstra. Maakt het verkeerd van. Goed keer terug Menno van Schieten. En ze binnen nog gewoon. Maar ja. Oh, mooi bos het uit maatje. En dat koe die verleden die koe die dat dek. 3 keer hè? Ja, volgens mij al. Dat hij net te vol aan die bal met weer omdenkt dan mag het clear komen. Spanning bij Heitemem. Triemstra. Hij had in ieder geval wat trein komen. Dat is juist tevens correct. Dus ja, moet hij nog dit keer zijn seizoen zeggen. Nou ja, dat mag goed komen. Eén van het rijden. Dat mag goed komen. Eerst matten ze die keers voorbij. Wat maak je ervan? 12 meter. En deze bal gaat alles of niks. De focus, de concentratie op zijn allerlaatste PC. Zijn laatste slag zult het sowieso aan het wezen, maar misschien wordt de laatste slag in de tweede omloop. 4 van Fjouwer, 6-2. Een keertje van de Bos. Daar alles of niks. En achterin bij tussen Steenstra, dat is alles. Dus wat het gedoe van Steenstra Bruut en de tussenman van de Bos. Terug. Nee, de hele finale. Misschien de allerlaatste PC. Die was je maakt tegen Triemstra en Erwin Sielstra. En tegen Zuid van het Ido. Hij zei Johan, ik heb nog nooit een tweede omloop verlangd. Hij zei, had ik er al wie uit de eerste omloop, maar nog nooit een tweede. Maar had hij er gewoon. Ja, toch mooi. Ik de Haan even op mijn schouder.
bij Rick Minnesma. Ja, is een stuk wel teleurstelling bij Hans Wassenaar. Ja, ze keert ze les, die keert ze goed. Ja, we moesten klasbakken weer om goed van ze te winnen en een goede potdel te zetten. En de energie bleun, die ruist hier in Wollers kwijt, heb ik het idee, maar die weer dan over volslijn en focus. Maar op zo'n PC-rekkers met kwijt, hè. Nou, je moet er nog om denken voor deze volgende pot, dat je erom denken, maar die gaan nou zeg maar, een finale spelen. Dat ga je dan wel vaker, zeg maar, uit het zin, nou ja, net ten nadeel van Noorden, jongen, dat je dan een mindere wedstrijd had. Dus die focus moet er wel steeds lezen. Ja, ik leer, ja. Ze kregen geen grip. Je Nou, net echt. Ik moet zeggen, ik sloeg lekker op. Ik ging een liedstipje met 2 boeten. Nou, dan komen ze er weer iets zien. Ze rekenen P van Erwin. Ten net zodat ze de kans was aangaan. Maar ja, we gingen zowel uit het perk waar je zo'n opslag. Dat was tijd. Grip op een partij. Zelf wel zien hoor. En de molle hield het hier, Tjerk. Ja, net Linnen. Zit iedereen? Zit iedereen. Ja. Wat is dat? We willen nog een keer feestje meidjes de laatste keer, toch? Nee? Ja, wat zei ze dan al? Ja, want ik jade, ik zei dus van, hij moet een kaart krijgen. Nou, dat leed ik onder u. Keertsen is een emotie en er natuurlijk ik wel eens wat uit. Ik wil eens iets onsportiefs. Maar na de wedstrijd zeg ik altijd, na de wedstrijd maar verkleed werden. Op naar de volgende omloop. Het doel voor Paul Dijkstra. Zo is het. Dank je. Ja, ligt dit toch bij die oren voor de jongen. Ja. Ja. Jongen, is dat in topvorm? Oh, mooi. Ja, ik sta er bij de camera. Bellen. Wie bellen dan? Wat? Menno van Swieten, dit is een behoorlijke chinvaller. Waarom woert je het net? Ja, ze gingen dus in de tuin. Ze kwam betiet voor, ze goed opladen en Bos sloeg goed op. Daar wij te laat of te min een antwoord op doen. En zij in Uzebaan waren beet. Dus dat ik het verschil tegen. Je kwam wel knap waarom, want voor jou eerst een gelijk. Waarom kon je hem op dat toen had ik het idee, je had momentum, je pakken terug. Ja, op zich wel. Ja, voor mij teken je hem boven van Tjisse. Erwin hier voor mij en teken wel hier voor mij. Ja. Dat als er een keer van komt, dan keer ik weer eens keertje. Wat ik zei, waarin de hele partij een beetje achter de feit nog. Dan zijn je dus in de tang. Ja, vertjennen het eruit denk ik. Je besluit dan, misschien ook wel riekelijk let om de verbest opslag naar Tjisse uit te Jan. Hier dat misschien even al jaren matten? Nou, weet ik niet. Hij hier net zo vol op de dwand, zeg maar, die te weinig. Dus dan kan hij weinig leveren. Dus op een gegeven moment nam het besluit van, goh, nou ja, als dan dat doorst, dan kan je misschien meer in die partij komen, dat keertje komt zo. Ja, of de letters weet ik niet. Zij houden on. Hoe bot valt dit rauw op die dak nadat je hem de laatste 6 vrije formatiepartij won? Ja, behoorlijk ja. Ik heb wel wat orenbeelden toen ik eerst onder bed lag. Tjisse, het hier zo mooi wezen kind, jou een keer achter me koor. Gaat niet door. Nee, dat gaat net eraan. Nee, dat is mooi zijn.
het zie je er net in. Je kreeg geen grip. Nee, totaal net. En we doen uiteindelijk nog leuk mooi, had je dus nog maar zeggen, maar het zie je er net in. Hield hij het gevoel van wij rennen achter de feiten aan en het bleef zo? We begonnen net heel goed. Letter dan heeft wel weer momenten dat het wel weer gaat rennen. Maar goed, ze pakken het elke keer goed op en dan gaat het weer de andere kant door. Ja, en dan beziek je wat, neemt ze opslag hoor. Ja, nou ja, misschien mag je in de rol komen, maar ja, dat slaag ik net. Het zie je er net in. Ik weet net wat het laat. Maar het is eerst maar even omzien. Dan moest het eerst even omzien. Ja, is dat zo? Hij is het net precies in de holle waar het zit? Nee, nou ja, misschien wat de volle missen hier en daar. Maar ze zien goed van hun hart slaan. En dan had je er niks in de focus. Ja. En dat liep bij, nou zeker een Gert-Anne van der Bos die ik voel is en in de wudden. Is dat, hoe is dat dan? Wie neemt daar... Zijn beste dag het van die hier. Zo simpel is het. En die maten net? Iets minder, ja nou ja goed. Maar iets minder kun je dan winnen, maar het ziet er gewoon erin. Nee. Hoe spietig wist het, net die 4e keer? Ja, jammer. Nou, we zitten alweer op 0 en dan moeten we weer vanaf het begin beginnen. Nou ja, daar strijden we voor. Maar jammer. Jammer, ja. Spietig. De teller stiet net op 0, hè? 3 keer achter elkaar. Ja, zeker. Maar om achter elkaar, hè, dan we moeten weer vanaf 0 beginnen. Ja. Zij is het. Dankjewel, Tjisse. En toch nog een mooie dag. Dat komt zeker goed. Nou, en dan liep het mij goed dat wij oerskekelen naar de volgende partij. Ik zit zij in de gesprekken hier dat Roelof ons wil bijpraten. Welke partij wij heen gaan? Ja, nee, Giswargen. 2 hele finalisten binnen bekend. De partoeren van Paul Dijkstraat in het partoer van Gert-Anne van der Bos. Je had al je schenk in. Ik dwaar als een stadig hoor te dat de partoer van Maarten Bergsma bijkomt. Die komt niet. Kijk namelijk op Skinne Fjouwer eersten. Dit is Maarten Bergsma uit Minneskeer. Hij keert hier met Hessel, Postma en Pieter-Jan Leijenaar. Zij staan dus met Skinne Fjouwer eersten voor deze man in het zwart-wit. Nemen we het op in. Deze mannen hier in het roze-zwart. Harmer Suidema, Otte Algra en Dirk Henk Kupes. Ze zijn alle 3 debutant. Ze wonnen in de eerste omloop van het debutantenparcours. Brent Jesse van BML, Jelvin Kaper en Jan met op het drijfhout. Alweer ik voor de eerste keer. Dit is Harmen, of dit is Maarten Bergsma die nou joggen. Harmer Suidema, 20 hier. Otte Algra, ik Jontje. Dirk Henk Kupes, 24. Dat is er al een tijdje bij Johan, maar hier is toch wel eens van deze man net? Nee, ik weet wel dat vanuit de tweede klas komen. Ik met de eerste omloopje ding. En dat is mooi. Die man heeft een hele mooie eerste omloop, mooie keertjes gelitten. En ja, je zit wel de tak aan zien. Alleen die man met zijn oudje, maar die ben gewoon een maatje te groot. En dat maakt het niet, dat komt wel. De man heeft het team. Ja, het doel van Bergsma. Bergsma diezelfde PC ik alles woen had. Zien Maarten, Pieter-Jan Leijenaar en Hessel Postma net. Maar weet ik wel Sjoen als outsider. Vooral omdat zij in het betere lot zitten. De eerste omloop moet je toch wel redelijk zwiert in de parcours van Steven Koster. 4 van de Fjouwer. Ik net een zwak parcours. Nee. Nou ja, die tweede omloop maar ze dus op papier in vorig trorroegje. Nou, dat slag nog nou eigenlijk aardig. En de zo'n zaarst in de hele finale. De toer van Boomsma of Sipma treffen. Nou ja, dat zou wel weer een redelijk liekweerige hele finale willen, denk ik. Ja, dat kan een hele mooie hele finale worden. En dat ik mijn heel in zetten, maar dan denk ik dat de parcours van Johan Sipma nou wel bij de lezen is vanaf het moment in. Ze zeggen echt wel dat hij het kon lezen. Ik mooi het feit dat het parcours van Menno van Swieten is. En ik ben er wist van dat ze zo'n eens in de box heeft met Simmeke zijn. Hey jongens, wij zijn op het parcours van Tjesse Steenstra de beste van dit seizoen. Ja, nou, die woon Fjouwer had was partij in dit seizoen. Ja. Dus, ja, maar het is ook nummer 12. Dus er is wat te hellen. En de Chillengabe van Pap, daar zullen natuurlijk ook... revanchegevoelens hebben. Ja, dat denk ik wel. Die zal maar liefde die finale hellen willen. Is nog even naar deze partij, werd het dus Kinderfjouwer eerst en Fjouwer 2 is. Dus die oren, dat ziet, we hebben die, kijk, die Oehien, Sipmaats en Booms. Maar ik kijk begonnen is, maar het is een Pieter-Jan Leijenaar. Dat wie altijd een groot talent. Maar intussen is hij al even 26 hier op zag, volgens mij. Nee, 24.
Dus hij heeft nog wel tijd en het is een megatalent. Het is een hele fijne jongen. Wel wat blessures gewoon, wel wat zinslagen gewoon. Wie dat ik de reden dat hij nog echt tropraak net gewoon had? Ja, ik denk dat het misschien wel een way of life is. De knap het even om dat hij helemaal geert verkeerd, denk ik. Oké. En dan jet hij wist bij de besten en dan ben ik er wist van dat hij dan heel soort dingen geeft. Zo saist dat hij helemaal van het kitsen maar dat is eigenlijk een hele keurige uitdrukking van dat hij nog wel wat geniet van oren dingen. Dat zeg ik net zeker, want ik ben zelf, ik wil Burgondisch online en ik heb in de kids en ik wil dus en hoe ik let het er ook eigenlijk naar huis gaan aan. Ja. Dus dat is een groot wit, maar ik denk dat hij echt alles de verstingen liet en echt verleden geeft en echt dan is het een hele best, want hij heeft een megatalent. Het is een hele fijne vent, leuke maat. Hij shot nou dat die bal goed gaat, dus dat hij goed. Hij komt uit ex-Marre. Ja. Net echt een bepaalde keert waar het zo in zitten. Ja, toch? Dat zou je van Broekster Waard vroeger ook net. Maar Wie komt er weer bij? In de Waarden wordt net keert, toch? Nou, een heel soort, alleen de meesten weten het net. Nee, dat komt in Broekster Waard, want dat best niet net weten. Nog altijd trouwens, in die hoeken? Dat er nog altijd? Ja, dat is alles nou, maar... Dan wordt, ik wordt, Driesen, Rintje Begeest. Dus als Bosk is er alle weekend hartstikke keert. Ja, dit is dus Harmen Sudema verhinder van Minneski. Hij hele mooi de Ljouwte Keertsclub de Freule finale. Die hebben mooi Otte Algra die nou voor in zit. Maar je wil dat het al skinner 4 wees en skinner 2 is. Het wel heel erg rap. De eerste omloop doen ze nog maar 4 van de treien. Deze man had ik stappen maken hier. Hessel Posma. Sterke vent, echt een... Ja, dat zijn wel jongens voor de komende jaren. Ja. Ja, die mag het doen. En van Get aan en teken onder de oren natuurlijk. Pieter Leyenaar rent al wat langer mooi. Dan slaat hij zijn bal nou keurig woppen. Ja. Fijne techniek. Een heel soort achterin zit de moeite met zijn eigen bal. Ja, hij heeft er al verschuiven de vluchtslaan deze omloop. Met het nou in Makkem. Dan ons die 5e PC. Het 20 hier is hij, Harmen Sudema. Commerciële opslag bij die dikke efterstanding tussen. Keurig in. Maar Hessel Posma rekt die bal ook wel lekker. Ja, dit is wel een hele fijne omloop van deze man. Hè? Zo. Dat kost gewoon heel weinig energie. Precies, dat moet ik echt zeggen. En dat kun je nou bij mij nemen naar de hele finale haast. Ja. Nee, Sjoggen nou ook wel op de tribunes dat het publiek even voortroen is. Want ja, die kreker is, van die krek is krek dient van zelfs. Dus eerst is ik pak even de borrelnootjes, gaan naar de wc. Maar ik zou zeggen, wel bij gauw zitten gaan. Want hoewel deze partij liep het als een nachtkeers uit te gaan. Komt er een volle spektakel aan. Harmen Sudema voor, nee, nog in. En deze bal is weer. Dus ze hingen er nog aan, de patoel van Sudema. Die krijgt goed in. Een beetje venijnige wijze van de botse dreuwen valt me op. Hè? En nou in die bal op Hessel Posma. Ja, goed in. Maar 12 vingers in de oorzen terug naar de hele finale. De Frisseman, Hessel Posma, Pieter Leyenaar en Marten Bergsma in de derde hele finalist van deze dag. Ik wil even een heel erg applaus gaan voor het debutante toernooi, jongens.
van Harm Siegema, Otto Hoogland en Dirk Henk Cooper. Ze hebben wel een brugverbalig, voor mij heel een brugverbalig debuut maken, klasseman. Pieter-Jan Leijenaar, hele finalist op de PC. Is het onnota een zwaar gelezen dij voor je? Oh ja, de eerste omloop zit wel een beetje druk op natuurlijk. Want ja, in principe ben je 2 toppen die ik kon treffen. Je moest je Steven Koster en die? Ja, we hadden er een keer van Verlijn, een keer van Woen, een paar keer. Maar ja, je weet gewoon je mutten. En het slagen gelukkig, hun op je fout zit. Het ging net vlekkeloos natuurlijk. Maar ja, het is een eerste omloop. Je hebt wel eigenlijk de hele partij de leiding in de hand. Je had eigenlijk de hele partij vast om. Ja, we komen op 3 in en dat gaat hebben eigenlijk niet meer veel, jong. We komen al 4 jaar, maar in principe moet het dan niet meer. Gelukkig doen we dat. En dan zie je een debutantenparcours. Die had vooral op het tweede klas keert dit seizoen. Dan ben je hem on je staan verplicht om die op te rollen en zodat je hem die in hebben. Ja, we krijgen ik makkelijk praten en zo erop klappen en net verzwakken. Want je weet, je kunt jezelf wel heel dreig mooi sokken. En gelukkig hebben we dat ik net in. Foutloos eigenlijk. Krijgt mij wat er ondertussen niet orenperk gebeurt? Ja, natuurlijk. Ik zit af en toe wel even te spieken natuurlijk tussen Steenstra en Van der Bos. Ja, wie mooi pad. Ze gingen brandlook. Ja, dat winnen ze zeker. Wat zei het dat de topfavoriet, want ik sprak zo nog snel nog mijn Matten Persma opslag uit in parcours. Die zei, ja, ze bent toch wel de topfavoriet. Dat die nou finalist is, jouwt dat in hier is een heel soort extra kansen voor je? Nee, nou in principe nee. Ik ben beide topfavorieten, hè, Van der Bos en Steenstra. En dan heeft Sipma natuurlijk nog, die won de eerste ronde gekregen. Dus in principe eigenlijk alle favorieten zitten er gewoon. Zij stuk al weg. Ja, op die in en hij dan? Op die in en hij, ja, natuurlijk. Ja, maar de gong hier nou. Dus ja, het maakt het voor u, ja, het maakt het net een heel soort uit. Je mag iedereen verslaan, zit je hem dan dat je winnen wil, hè? Nou ja, dat is het standaard praatje wat, hè? Ja, zij is het wel. Standaard praatje had toen net begin dit seizoen. Want is het misschien wel een iets medisch wonder dat je op deze PC's is? Ja, en ik zit vorig team in Holland natuurlijk. Ja, dat die vaart keer zo wel wat kleer. Dat is 4 weken wel. Is het een aneurysma in de hersens? Ja, ik heb een aneurysma in de hersens. Nou ja, daar ben ik in september toen geopereerd. Dus ik kreeg een 8 om je voor te bereiden, gelukkig. Maar ja, en toen? Ja, toen kwam de blinde darmontsteking. Die kwam theoretisch gewoon ik op de hit krijg. Dus ja, 4 weken tussen zitten en gelukkig de vorm aardig te pakken op zich. Ja, de onrenheid keert seizoen weer net optimaal, de start weer net optimaal. Maar uiteindelijk, ja, op het moment dat het erom gaat, Joert, dan bist er weer helemaal. Ja, het gaat nou toch wel aardig, moet ik zeggen, maar mezelf en mijn maat en ik. Dus ze zien wel hoe 4 Joert komen kennen. Dus het is geen medisch wonder, dat is dit gewoon al heel mooi gepland. Ik heb het mooi gepland, ja, zo kan het al zeggen, ja. Dankjewel. Dankjewel. Dankjewel, joh. Dat wie Pieter-Jan Leijenaar die in Nice krijgt jaren. We zijn bij de laatste wedstrijd in de tweede omloop. 3 van de 4 hele finalisten zijn dus bekend. En er komt nog een 4 erbij. En die komt uit de partij die we nou volgen gaan. Dus een parcours van Auke Boomsma, Matten Leijenaar. Ja. Broeken van Pieter-Jan Leijenaar, ik het mooi maar. En Jelme Minema. Dus Hendrik Koostra. Hij keert met Johan Sipma en Gabriel van Popta. En dat laatste parcours is de favoriet voor deze partij. Hij is Jorgen onderstaan tussen Skinner 2 en Skinner 4. Die tussen zelfs al voor het parcours van Johan Sipma. Binnen de favoriet om deze partij te winnen. Het is net zo dat het parcours van Auke Boomsma. Ja, als ik het zie. Dat keertje kind. Het zijn degelijke keertjes. Zeker. Want de Leijenaar doet van het eerste maal is het per se. Maar Boomsma al 6 keer. Ja, maar minimaal 3 keer. Dat is maar 21 trouwens. Monique Gouten en Auke Boomsma had ik al een keer een tweede prijs pakt.
2019. Maar, jongens, met die hebben dit seizoen 4 keer een haaklosse partij woen. Ik wil dus ik zoeken als een jonkere Tour van Verschieten dat hem tussen al is als de favoriet. Ja, ze zit dat goed eigenlijk. Nou, nog steeds niet van deur. Het is net, wat ik eerst omloop wat ze litten hebben, dan zul ik net niet vaststellen dat ze die voor die in gaan. Nee. Ze zijn in ieder geval beter begonnen om deze partij dan de eerste omloop. Zo. Ja, daar zien ze 4-2 achter. En wonnen ze uiteindelijk nog een partij met 4 gelijk. 6 hoor. Van de Tour van André van Dellen. Het is vaak op zo'n PC dat je altijd in je mindere omloop erbij hebt. Nou ja, de voor die man hoop je dat ze die nou gewoon hebben. Ja, dan... Ja, nou, dat gaat het wel aardig, want dit is een keer Boppen, Kootstra. Hier is het begin van deze dag ik net, maar daarna stier hij goed op. Ja, ze is al misschien het rijden is voor. Ja, een heel verschil naar de eerste omloop. Al vind ik dat Gabe nog steeds net het niveau helpt. En dat baalt hij zelf ook wel een beetje van. En vanaf het moment dat ik dat zei, dan slaat hij een vliegend boven. In het begin van het seizoen die hij echt heel goed te keertsen. De laatste 2 weken is het een tikkeltje minder. Maar hij kan wel een heel soort. Is die dik voor. Oh, Boomsma. Ik zeg maar nu het noorden van Friesland. Maar hij wint het nou in de Jesterijn. Dat is Mora toch, Elke? Ja. De hoeken, Boppen, Dokkum werd toch wel aardig gekeerd zit. Mora, Lussens is bent wat warper werd een soort keerd zit. Een heel soort, ja. Hier. Maar haak ik ook een beetje neer, denk ik. Hè? Nee, die hele hoeken wel volgens mij. Pezus heeft er nog. En Ternaat. En die hele hoeken wel volgens mij. Ja, al je levendige keers van iedereen. Ja, dat weet ik niet meer. Ik ben al, dat ben ik al te lang voor. Dat is al een klaar, man. Ja, zij keert ze maar jongens, zit maar. Ik sta man uit Lussens. Timmerman van Berop. En dit is Hessel Posma. Oh, sorry, Jelmer Minema. Dat wel zo. Gaan we niet gek als doen. Jelmer Minema onder opslag. Voorin. Rocht op Boomsma. Oh. Ja, ik dacht even, rek ik erbij passeert. Ja. Op een wenkbrauw of zo, maar dat valt mooi. Dit is dus de Timmerman in Lussens. Johan Sipma, 21 hier. Dwaande maar zien best seizoen nog nou daar. Nou, ik vind het in gauw als je nog zo jong bent. En je kunt een goede opslag. En hij zwaagt ervoor dat de Fjouwer eerste al de Telegraaf steen. En straks zeggen we niet schrik dus naar een partij waarbij het misschien de 4 weersten kleren hier. Zag je dat hier niks maar gebeuren? Nee, hij is voor die mooi op toerkaan. Twee mooie maten. Nou, heel wat woon dit seizoen. Dus die maakt het stappen. En volgens mij is het een hele fijne kerel. Makkers wordt ook net gek volgens mij. Dat is staat, hè? Ja, maar ik weet niet welke hoeken die waar komt, hè? Oh ja. Ja, maar Lussens is wel wat als dan wel bloeste wat. Dat is ik zo, maar dit het is net echt een keertzoeken. Of de keertzoeken net. Nee.
Hey, want hier kijkt door de ex-Mora. Bij Marten Leijer daar dus ik waar komt. En Pieter Leijna. Maar wie komt er nog meer bij? De West corrigeert, kijk nog. Ja, dat is Liekele, maar dat is volgens mij dat is een dameskeertje. Juist. Dus ja, ze doen dat degelijk wel wat goed daarover. Ja, dat is wel wat meer. Er komt wel aardig wat succes bij. Zwiebel zit rekken, dot net maar aan de vrouw is per se. Nee, spietig. Knieband volgens mij, stikt, weet ik. Ik mag bij Exmar altijd denken, gewoon de fietsende politieman. Zie het stijging gaan. We moeten alle criteriums, doen er nog een heel soort criteriums in. En zijn dochter, die Nicole Stijging, hij is een hele verneemde fietser. Dat net maar aan de Tour de France op stuit. Dat brengt me bij Anneke Dijkstra. Die doet wel maar aan de Tour de France en zit op dit stuit in de kopgroep. Moet ik toch even neerduren. Dat vind ik toch 2 minuten vastsprong. Ze zei, toen ik aan Vrienden Wieken vrees Pruts, ik ging goed in de oorval. Nou, dat vind ik toch mooi. Ik zei, dus op een duif van de PC is toch in de oorval. Nou, ja, dat is mooi. Slag het. Ja. Als ze wint is het een tweede. De eerste Friesin winnen die wijst die ooit op een toeretappe wint. Friesinnen. Ja, dit wat hoop je. Maar goed, Jo ben net iets kekelen van de Tour de France. Jo ben iets kekelen van het Keertsen. Ik dacht even een zijpaadje. En dit is de man uit Gautum. Jelmer Minema. Die shot dat van Popta. Dus boven het racket. En goed racket. Ja, ze staan echt te genieten, hè? Wij willen graag mijn nummer 4. Wij beginnen maar de eerste hele finale. De Tour van Truien, Sint-Son. De Tour van Gertjan van der Bos, dat van Paul Dijkstra. 4 minuten voor wij graag beginnen. Ja, ze waren flink onder bak om hier nog een echte remontada, zoals dat in het Spaans is, uit te halen. Een comeback. Nou, hij keert hem in dat geval. Jelmer Minema. Dus Twageliek. Al een beetje saaie fase van de wedstrijd eigenlijk. We wel een beetje concluderen. Hè? We wachten op een vuurwerk in de hele finales. Ja. Verwachten Sto bij die eerste hele finale. Paul Dijkstra, René Haan en Riemer Hoekstra. Tjin het parcours van Gertjan van der Bos zelfs. Verwachten Sto dat zielig wordt van het parcours van der Bos? Verwacht Sto dat dan nog wel spanning en vuurwerk? Als Bitgem hoop ik het vanzelf net. Nee, want Paul Dijkstra komt uit Bitgem, ja. Maar ik denk, ja, als Van der Bos hetzelfde niveau helpt als die omloop hiervoor. En ze komen voor. Dan acht ik de komen liet dat parcours van Paul Dijkstra voestmaatje kent. Maar het bloot Keertsen, zoals ik al zei, je hebt altijd wat minder omloop erbij. Die man ben misschien onbewust al bezig met de finale. De 2 puntjes die tekenen helemaal. Maar ja, dan moet er eerst nog wel de Tour van Paul Dijkstra verslaan worden. En die man mag je vrij Keertsen. Dus ja, je weet het net. Nee. Maar ik zou op vragen wel me heel inzetten op het Tour van der Bos. Nou, dan gaan we eerst maar even speculeren. Als deze wedstrijd echt clear is. Hoe de hele finale. Want dat mag natuurlijk nog wel eventjes. Als zit het er heel goed voor. Net voor deze man, Auke Boomsma. Maar de opslag. Wat er staat gewoon wel gebeuren als ze wat willen. Popta rekt die bal net heel goed. En dan had hij een beetje pech daar. Martin Leijenaar. Maar een raar stuitje. Hij kan er gelukkig beniezen maar deze staan. Maar ik zeg wel dat het gewoon een fret. Want ja, dit ben wel bal die een paar weken gewoon boven sloeg. Van Popta. Ja. Sterk. Is die wel onder de biceps in? Ja, zo zie je wel net geboren wezen, denk ik. Nee, ik weet dat hij zit heel veel in de sportkwallen, dus hij is echt wel heel sterk. Dan kom ik wel los, zoals het is in de sportkwallen. Maar en de man die nou opslaat, dus is Jochem Marijke Groenewoud en Jillet Anema. Retrieders vanzelfs, of de man Rogswut vrees 24 trouwens, al eerst. Dan had het feestje, ik weet niet of hij vredig 24 wordt, maar Marijke Groenewoud uit Halm. Maar Jelmer Minema, die kom ik dus in de sportkwallen wel zien. Ja, het is echt net normaal wat die bank drukt. Die is zo sterk. Dus dan drukt hij wat en dan kan ik daar op hetzelfde plakje lezen. En dan zak ik helemaal valt in de groen. Ja, het is wel een beetje de nieuwe tendens. Want er zijn wel meer jongens die een heel soort van die jonge jongens. Die krachttraining doen, ja. In wie dat in die is volle minder? Nee, volle minder eigenlijk net. We winnen volle meer het atletische. Volle meer mijn bal.
Zit maar dat van de bosopslagje. Hier zit ik zo'n kronkelien als het ware. Die laat die bal er heel erg keurig wel. Dus weer de punten. En is het alweer Sijs Geliek. Denk je even, nou ze pakken misschien het eerste bal. Toe van is Jelmer Miedema. Sipma. Pakken ze de 4 eerste? Ja, dan pakken ze. Want de Leyenaar kan hem net pakken. Ja, dan kies naar Johan Sipma zien, kies gewoon vrij keertsen. Er zit geen druk op, dus ja, dan valt alles de goede kant op. Boeten. Nee. Alibi? Oh, sorry. Ja. Ik let even op. Ik zie kijken voorbij, bekende voorbij komen. Misschien ook goed opgelet. Wie vliegt het op? Ja, hier willen we iets in sleepsukkelen. Ja, maar dat bedoel ik. Hij kan lekker onbevangen keertje. Dus ja, dan lukt ook alles. No? Ja. Ja, skille 4 weersten en skille 2. Jongens, zit maar Wessan zit bal. Ja, die komt er nog wel uit. Jammer wie er maar. Koostra zit net in een dolgoed derde. Door van Gerda van den Bos. Tegen Rienstra en Sjoestra om op een veld te komen. Sajeren we dat het toer van Gerda van Bos en tegen Triemstra al oproepen wordt voor de hele finale. We zien ook het toer van Paul Dijkstra. Die niet met de kleren al op het veld zit. Hier is de opslag van Koostra. Hey, het won net bij Mataleyenaar. Ik just het kopje naar beneden. Nevens mij hier een Tomme. Tweede omloop Helle. Door die Bergsma. De skietsachter. En ik de heid van Martin Bergsma. Ja, ken dat? Skietsachter wijze het wielsje zon op veld zit. Nee, volgens mij hebben ze die afspraak maken dat Martin keert dat hij aan de kant kan. Maar, dan vraagt waar. Als hij net op het veld zit, kind dan wel. Je hoort toch bepaalde belangen. Dus je misschien wel denk ik alleen maar dat hij straks de kids in... nee, ik geloof wel dat hij... Je moet alle schijn mee hebben, toch? Niet de enige schijn. Nee, ik denk dat het los professioneel is. Het is net helemaal persoonlijk, dat leuk ik wel, maar... Ik denk dat je dat bij je net rollen. Maar misschien ben ik wat streng. Ja, hij zal wel denken, zijn volle komst dan per se te lieden binnen net. Nee. En dat hij er dan is, ja dan... Ik wil een toch voor zelfs maar de skietsachter dit seizoen, want... Een van zijn collega's... Henk van der Zee, is skietsachter, had dit seizoen 2 reden kaarten. Om Pieter van der Schoot en Patrick Scheepstra. En had Safol op hem aangekregen zater. Dat hij eigenlijk even een afskin aan had van de sport. Misschien dat de volgende seizoen wel weer rondkomt zater. Waarschijnlijk zater net als mij. We zullen het zien. Ja. Maar dan willen net vaak reden kaarten in de keersport. En nou 2 keer in een seizoen vrij kwart achter elkaar. Maar deze even zien of het nou echt weer is, maar deze partij, want daar ligt het wel op. Skinner 4 en Skinner 6. Ja, dat zit altijd heel lelijk in. 12 van die multjes. Ja. In tennis neem je dat een donut. Boosma achterin bij Koostra. Die maakt het op de typerende wijze. Het had nooit een wedstrijd best in deze tweede omloopwedstrijd. De eerste omloop hield ze 4 weerstens in. Nou, Ginny in. Skinner 4, Skinner 6.
fabuleus terug op de Tour van Johan Sipma. En in de tweede omloop, of in de hele finale, nemen ze er dus op de Tour van Marten Bergsma. Ja, ze hebben 4 om 1, skidde 4 en een skidde 4 voor in de hele finale. 1 keer 4 om jou. En ook natuurlijk die kreker tussen de partouren van Swieten en Van der Bos. Dus Maartje staat er gewoon op voor de eerste hele finale. Als je eerst even jij of mijn collega Anne Faber hier van de camera krijgen. Zeker kind dat, Johan Sipma terug naar de hele finale. Wat is dit onnota voor Jim? Nou, dit is een aparte dag. Je ziet hoe we nou krijgen en wat we de eerste omloop doen. Dat is dag en nacht verschil. Ja, nou is dat wel. Want die eerste partij, er zit wat zon in de motor. Ja, die hebben we gelukkig al wel wat via. Maar goed, dat wie net, daar moesten we even op starten. Ja, dat wie net best. Nee, kun je dan heel makkelijk daarna die knop omzetten? Want Gabian van Popta, die stier naar die partij, die moest echt even uithiemje. De opluchting weer heel grut. Kun je dan heel gauw die knop weer omzetten? Nou ja, op zich wel, omdat je ziet hoe je eindigt. Je eindigt je wel echt goed. Die man die begint in één keer vanaf 4-12 van de haal te slaan. En dan gooi je het allemaal lekker gevoel het waarom op in. En nou ja, lekker scherp staat. En dan erin weer aan het trein. Ja, die trein die moet nou tinker op de Westpzit bij die hier, hij is nou weer voort. Die trein die brengt je hem in de hele finale Tjin Bergsma. Wat kunnen we verwachten? Ja, ik denk dat een partij is die het alle kanten op kan. We hebben vaak het zien, maar die ene keer die won wij vlekkeloos, de andere keer won hun vlekkeloos. Het is maar kijk de vorm van de dag en het kan alle kanten op gaan. Ik denk dat het wel een spannende partij wordt. Ja, kan je het Jim als een trein rennen, dus ja, dan had ze ook iets van die hele finale maar komen. Nou, die trein zit er ook in, dan moet het wel goed komen, denk ik. Ja. Net ontsporen, hè? Nee, dat zou jammer zijn. Ja, maar ik hoop dat het goed komt. Succes. Dank u wel. Nou, op naar de volgende ronde, de hele finale. Die hele finale, de eerste. Dus ze waren oproepen en die tussen zag ik de Gert-Anne van der Bos in elk geval steen. Die oren steen hier in het perk tegen Triemstra en Erwin Sielstra. Zij binnen de hele finalist Tjen Paul Dijkstra, René de Haan en Riemer Hoekstra. En die oren, dat is Krek Beslikken, Marten Bergsma, Hessel Posma, Pieter Jan Leijenaar, Johan Sipma, Gabriel van Popta en Hendrik Koortstra. Hier is natuurlijk het keertsen. Verderop in de provincie, ik meen bij Ter Henne, Wutterzielt, of tenminste, ik heb begrepen dat het er wat chaotisch is na een onvaring of een paar onvaringen. Wil je dat zien, dat kan vanzelfs ik, dan staat er een QR-code in beeld. En als je daar dan op klikt op je mobiel of oors, dan kun je daar hinderskekelen. En wij binnen ik via ons YouTube-kanaal daar te zien bij het Scootjesielen. Maar wij zijn vanzelfs heel focussen hier op die twee hele finales die er ons in te komen. Ze binnen nog goed inslaan of ik denk dat ze dadelijk wel uit aanzetten. Nou Roelof en Johan, wij zijn heel benieuwd hoe dit voor in de zil. Jim, ik neem ik gewoon. Jazeker, ben wij benieuwd hoe het er in de zil. De hele finales. We verwachten een stuk meer spektakel. Dus wie nou ook fotjoggen naar de eerste slag. En dan is hij strak de bal achterin. En gaat Flynn Boppen. Ja, zijn we natuurlijk de grote favoriet. In deze hele finale. Van der Bos tegen Triemstra. En Erwin Sielstra. De eerste omloop woensdag maar schieren 4 westen. Heel eenvoudig. Van het doel van Remmel Bauma. Daarna woensdag van het parcours van Menno van Swieten. De kreker in de tweede omloop. De kreker van deze duim misschien. Ik wil het werd 4 van Fjouwer. En zij is... Ja, wat hier ik weer. Zij is 12. Wat verwacht je van deze wedstrijd, Johan? Laat ik maar even een heel algemene vraag beginnen. Ja, als ik zo niet zou denk ik dat Van der Bos het niveau helpt, het parcours van der Bos het niveau helpt van een omloop hiervoor, dan zou het wel goed komen. Erwin begon al beter als de omloop hiervoor. Die begon maar een boppenslag. Zo'n is een geweldige zit wel van Paul Dijkstra. Ja, we zullen het zien, maar het zit natuurlijk wel een bepaald stukje druk op natuurlijk bij teken. Want ja, deze omloop is bepalend voor het klassement. Dus ja.
Ja, maar gewoon wij dan zal iemand dit 4-4-2 winnen, denk ik. Ja, laten we dat over het klassement nog even uitlezen. Want tegen Triemstra, deze man, Richard Jabek, 42 hier, neemt afscheid van de PC. Nee, deze Doi. En hij is al leider in het puntenklassement. Had de meeste wedstrijden met punten wonnen. Maar hij kan niet nog klassementswinnaar worden van de PC. Dan gaat hij Hotse Schuil voorbij. Hij is nu nummer 2. Hij zit nou op Liekes echter trots hij niet van deze hele finale maar Hotse Schuil. Maar hij had minder tweede prijzen. Daardoor Matti nog een puntje meer pakken. Dan wil je eerste pak je 3 punten, wil je tweede pak je 2 punten, maar derde pak je 1 punt. Dan mocht hij de finale halen, pak je 2 punten. Dan wordt hij alleen nog de PC-klassementsleider. En dat is zelfs een prestatie van je welste wijze voor teken Triemstra. En als je dan in de hele finale staat van de PC in het toer van Paul Dijkstra, ja, dan mag je dat ik Helly. Ja. En zolang het bij beide leven Roelof komt en het niet meer om. Nee? Nee. Zolang bij beide leven? Sowieso, ja. Okay. Dat maakt je mij net mooi dat er inderdaad bij komt. Maar ben nou... Tjisse Steenstra? Nee, ik heb Tjisse net. Okay. Nee. Hoe ben die man? 6 en 8. Kitselen? Ja, dingen die het wel aardig iets. Oké. En dan denk ik nog een beetje aardig. Dus. Dat is altijd het belangrijkste. Tjisse Steenstra had nou 20 punten. 3 keer eerste, 4 keer tweede, 1 keer derde. Zit maar op 24e plek. De vergelijking tegen Triemstra had net 20 punten, maar 36 punten. Maar deze erbij dus al 20. Dus wat Tjisse nou won, heeft maar die dan kisten volgen. Ja. Ja, dat is... Hastentoepel inderdaad. Ja. Tjisse is nou 22. Ja, dan zou hij dat zien niet maken. Had hij fit bloot en... Zie ik de eerste uit 20 punten erbij, dan gaat het erop. Ja. Had hij 50 punten. Nou ja, het kind. Nee, dat weet ik. Maar ik hou niet erdoor dat het zolang wij leven. Nee, dat weet ik net. Okay. Nee, dat is wel een objecten. Dat is... Ja. Volle punt naar Stoke? Wie staat die te hollen? Ik zou die net vertellen. Ik ken van mij 3 eerst en tweede en Peer Treden. Peer Ja, dat onthoud dan niet meer. Nee, ik weet dat ik voor jou finales kiest. Dat onthoud je. Ja. En hij draaien van won. Nou, dat vind ik op zich wel een mooi aantal. Dat ben ik. Dus met 3 meer dan ik. Dus sowieso een prestatie. Dus is moet volgens mij. Ja. Dus zij is gelijk. Wij willen spanning en we krijgen spanning. Als je de man gaat neer te verliezen en dat ze degelijk binnen en ze houden de bal er netjes voor. Nou ja, dan maakt de parcours van de Boze altijd maar leren dat ze... Ja. Het is een stukje gemaksweg wat ze denken van ja, deze omloop die... hetzelfde, ik wil zo nou deze komen we wel terug. Dan ben je al 2 omlopen vierde. Maar dan viert hij de eerste omloop nog even keer te maken. Nou ja, ik ben direct wel zo aangegaan op de eerste omloop dat ik al in je voet in mijn holle al in de finale zie. Nou, dan gaat het denken dus al mis. Dus die jongens die willen, die leren net op een kop schieten, die gaan natuurlijk een doel van ja, dit is een, we staan in een hele finale. Zij mat en wij mooie. Ja, Noord-Vierde kwam dan een hele finale. Als je nou het eerste boertje pakken kunnen, dat pakken ze ik. Ja. En dus wordt een verrassingje, boetslag van Van der Bos. Ja, dat hij is rietig, zie je dan toch? Ja. Oftewel, het kan alles of niet wezen. Ja. En wat ik zo niet al zei, ja, je hebt altijd een omloop erbij dat het even, nou ja, dat het een mindere omloop is. En die mij dan eigenlijk altijd wel zien tot te komen en dan is het wel goed. Dus Riemer Hoekstra helemaal nooit de hele finale. Komt uit Halm. De wennen er nou. En volgens mij komt er uit Turkije. Ja. Ja. Want ik spruts Aukje van Kuken nog. Keeper bij Brugse Boys volgens mij. Oh. Ooit ik voetballen. Heel lang verliezen. Ja. Ja, want ik spruts Aukje van Kuken uit PC-winnares. Ze winnen het op Sint Maarten, maar die is hier nou. Ja, Kees is jongen. Eerst nog even bellen, maar Riemer Hoekstra verstelde ze. Nee, wat tips, joh. Hij moest wat, volgens mij zou ze wat, moest hij naar achter Isse, in dit geval, maar de pet, zo waast. Riemer Hoekstra moet wat rustiger worden. Wat beheerst te slaan, zou ze.
Ja. René de Haan krijgt hem net uit. Nee. Nee, zolang ze binnen de touwen binnen, dan is het vaak net te slaan. De Sinneskind die doet op het boltje van der Bos. Het is goed waard, het mooi keert waard, net te warm. Liets beetje ruimte even om een oer op te tolven, maar dat gebeurt er bij. Prima keertswaar wat dat betreft. Zie ik nog waskagen van neem je een paraplu's mooi. De PC-organisatie, maar eigenlijk gaan we dat net neder gewoon. Nee. Dus een blessure bij René de Haan. Ja, dat dacht ik niet, kreeg ik al eventjes te zien. Ja, neem maar even van het field daar zelfs. Blessurebehandeling aan de kant van de Ljouwerter René de Haan. Ja, Fysio Jelle IJzinga staat al klaar, die vangt hem op. Ja. Hij had hem verstapt of hij moet even tape. Misschien iets met de ankel. Zou dit gebeuren? Ja, dat zoek in. Ik zou net echt dubbel klappen, maar ik wil ook... Ja, hij hinkt voort. Ja. Dus waarschijnlijk is hij verkeerd elkaar. Dat is kribbel, denk ik, ja. Als dat een kribbel is, dan weet ik het net, hè. Want dan zou het nog eens een kribbelbandje wijzen of iets dergelijks. Ik zie het ankel van mijn gevoel net dubbel klappen. Ja, dus laat het spul even stil. Krijgt René de Haan een blessurebehandeling. Hoe lang moet het eigenlijk stil is? Ja, volgens mij iets van een minuut of 4 net. Keertje voor een zet op shirt even verveeld al met even een blessurebehandeling. Krijg je 4 minuten 3 voor. En dan hopen goed zo, Johan. Ja, jullie kijkt denk ik al dat de speaker, Pieter van Althuis, ik had Keertser, dat die zei dat René de Haan 4 minuten de dier krijgt om even van het field te gaan. Kunnen wij in de tussentijd eventjes praten hoe het Keertsen, hoe die mooie sport. Ja, dat mij dan even wel mooi de vastzitter van de KNKB, denk ik, Simone. Nou, sterker nog, Roelof, hij is geen voorzitter van de KNKB. Directeur, hij is zelfs directeur van de KNKB. Ja. Dat verheegt de status toch nog weer een iets beetje. Of net, Dirk-Jan van der Woud? Nou, ik weet het, ik hecht net zo vol aan status, maar het moet wel feitelijk kloppen. En Roelof doet iets beter informeerd met te wezen. Die steekt hij in de boes, Dirk-Jan van der Woud. Als directeur van de KNKB van Cels, onwijzig hier op de PC. Eerst maar eens even hoe de dag. Hoe verrint hij net als die? Net echt verrassend. Nou, dat ben ik helemaal net maar niet eens. Het is de dag verrint super. Het begint met waar. Nou, dat kan ook net beter. Het is net te warm, net te koud. Het is voor de keertjes perfect. We hebben een mooie latte lijst. Nou, we hebben gekregen denk ik toch wel een behoorlijke verrassing gewoon dat Gert-Anne van der Bos wint van Thyssen. Ja, voelt dat een verrassing? Ja, dat vind ik zeker een verrassing. Thyssen die bent toch wel de laatste 6 partijen woon. Die winnen vol zelfvertrouwen. Aron en Snoei winnen. Zij 4 winnen, maar grote uitvoering van hun. Dus dat ging maar goed gevoel naar de PC daar. Maar de PC heeft zijn eigen wetten. En ik moet zeggen, Gert-Anne sloeg geweldig op. Wat binnen die eigen wetten, dat wist u zelf ik als winnaar? Ja, nou ja, zo'n dag. Het moet even mooi zitten. Dat begint in de latting. Nou ja, die latting, weet wat hoe het want je weet de tweede omloop, dan mag er staan. Ja, klopt. En dat wisten die jongens ook echt wel. Hè. En ze waren beide zeer, zeer geconcentreerd. Hè. Maar ik vond bijvoorbeeld bij mijn lietse details, maar dat Rick bijvoorbeeld op een bovenblok slaan bij Van der Bos, dat gevecht wordt winnen. Ja, dat vond ik net handig. Ik hier Goochema vond dat ik ze nou en dan even een keertje van hem sloeg. Want Erwin hebben we te helling. Daar weer te helling. Dus dat ben van die dingen. Nou ja, Sas ik dan toch nog een beetje als trainer, coach en misschien ik wel een speler naar het spel. Nee, maar ja, goed, zij weten dat en de beste wonen. En dat we in dit moment op een gegeven moment ik goed in de rol. Ja, er waren heel mooie kids. En het weer moe stil, het schoekelaan weer bomvol. Nou ja, dat is natuurlijk prachtig. Dat is een mooie reclame voor het keertsen. Wij troffen elkaar rond de snij in Arm. Ja. En toen zeiden ze van ja, het gaat crescendo met het keertsen. Het gaat heel goed. Maar dat zei ze elke keer. Nee, dat klopt niet. Daar zei het keertsen wel wat durf en wat behoudend traditioneel. Ja, dat zei ik, ja.
Maar goed, dat vind ik het jammer. Dan ben je net helemaal goed geïnformeerd. Want op de val is het net. Maar wij zijn als bond zijn daar heel erg in beweging. We hebben Wat is de grootste beweging op dit moment? Nou, op dit moment, dat zitten meerdere facetten. We hebben ons logo verloren. Dat was sinds 81 hetzelfde. We hebben nou een jong dynamisch logo. Nou, kun je het waar, maar dan liet je nog niks zien. Maar we hebben onze website. Daar kun je live verslagen op zien. Onze fanbase, om het mooi te nemen, die groeit er toch. Je richt hem op de socials en dat soort zaken. Nou, dat ik. Maar ook kist dus bijvoorbeeld nooit de geen wedstrijd. Maar als je in het weekend ergens bent op een veld, dan kist ook gewoon live zien wat er op de velden gebeurt. En het aantal unieke bezoekers neemt het totaal. De belutsen niet bij het keertsen wat grutter. We hebben bijvoorbeeld die mooie 1,9 miljoen hits/pageviews. Nou, voor Lietse sporters keertsen is dat huge. In juni weer dat 2,3 miljoen. We zijn dus aan het groeien. Het aantal unieke bezoekers wie in mei 19.400 nog wat. Dat weer nu 23.000. En dan met jullie en onze drukste keertsmaand maar dat komen. Dus ik ben heel benieuwd wat die cijfers doen. Maar het gaat dus vooral, zo vaak dat men een shirt om te vernaaien is één ding. Maar het aantal unieke bezoekers, dus de beluts niet bij het keertsen wat grutter. Bij shirt dat die waarom. In Arem weer meer mensen. Alle heren hoofdklaswedstrijden worden beter bezocht. Bij shirt verjonging in het publiek. Heel duidelijk. En daar heeft social media ook een grote invloed op. Maar men wil bij het keertsen wijzen. De PC's binnen een jaar uur uitverkocht. Per lijn winnen er gewoon op een dag zelf nog zitplakken te krijgen. Dus het keertsen gaat het gewoon voor de win. En dat baseer ik daarop. Dat is modernisering. Ja, nou, dat zei ik dan samen van op de ranenzaken. Van hoe loeken we meer bezoekers en hoe loeken we meer mensen naar dat keertsen staan. Maar modernisering zit ik in orenzaken. Ik bedoel, het verhaal van de Wampen, maar Cornelis Terpstra, waar een heel soort boel komt. Dat soort zaken, dat liep het net heel huttig in. Daar komt dan weerstand op. Ja, maar weerstand, zonder weerstand geen... Ja, maar weerstand moet op een gegeven moment erop rutsen worden, toch? Maar dan ben juist ik on. Ik op dat gebied ben we dus bezig met vernijing. Wij zijn nu bezig met kunststofwampen, maar dat proces wil wel zorgvuldig. Er zijn verschillende stakeholders, nemen we dat mooi woord. Die zijn erbij, die houden oren belang, maar wij moeten nooit belang zien voor de toekomst. We willen eens keertsen ik nog laagdrempeliger maken zien. Nou ja, en daar kan die kunststofwand prima in. Maar dan moet je eerst wel weten, wat doet hij? En we zijn dus, er loopt een 4-jaar plan, maar welke stappen we willen maken. Maar we doen dat wel zorgvuldig. Ik kan net niet eens even gaan naar een kunststofwand en ze slaan de bal 30 meter verder. En wij willen hetzelfde spelbeeld hebben. Het maakt mij beleid. Het maakt mooi beleid. En dat zijn lietse stapjes. Ik heb zelf nog eens de neiging, daar ren ik wat voor de muziek uit en dan word ik te snel. Maar we hebben een uitstekend... Maar dan wil je altijd wel even omfluiten, hè? Daar hoeft net doorheen te zitten, maar we hebben een zeer deskundig bondsbestuur. Want ik doe het absoluut niet alleen. We doen het met ons allen. Ik op ons bondsbureau. Dan werk je de mensen een keihard voor om elke keer de keertje een goed deel te zetten. En we zitten op meerdere vlakken, zitten we gewoon in een vernijing op dit moment. Wij volgen dat op een voet, Dirk-Jan van der Woud. Intussen is de blessure, we behandelen dus kekelen we oer naar Roelof de Vries en Johan van der Meulen. Tiertank en genietje van de dag. Graag gedaan. Ja, ik ga wel nog om hier nog even door te praten, Johan. Maar eerst even naar de joertijdige situatie. Want we zorgen dat René de Haan weer op het veld zit. We hadden niet kijken al wel een punt zonder hem voor Sjoen. Toen dachten we even van, Giza maar misschien was je 12 keer. Maar dat eerste volgende punt, wie hij er wel weer bij. Dat wie is niet correct. Die boppenslag, die bezegen van Tekenwiet volgens mij. Ja. Priemstra. Ze staan er wel voor dus. 4 minuten bestuurde hij het, had hij hoorn. Dus zorg ik dat hij, wat is dit, een steunkous om had. Niet net precies wat hij natuurlijk nou had. Wat hier het idee dat hij iets maar ziet kribbel weer, maar ja, dat... En ik dacht het enkel, dus dat zal er tussen niet zitten. Toch echt het enkel? Ja, dat dacht ik hier. Ik denk, als hij deel komt, dan zal het aankomen. Ja. Ik zie het idee dat hij even greep naar iets onder zijn kribbel. Maar nou ja, goed. Maakt het net vol uit. Blessure is een blessure. En hoop vooral dat het Goedman gaat. Ja, dit zit er toch net heel soepel uit. Zak het wat jip. Ja, en de regel is dat je zo je mooie tijdens een PC-dag of een haaklaspartij mooie iemand oor ze bijvreetje als er in je uitvalt. Maar net tijdens de partij zelf. Dus mocht hij nou zeggen van, het wordt net meer dan wat hij of was zonder functie als balkeerder trok of hij maakte onder zich kan plak nemen, dan mag je hem net vervangen. Maar als ze dan trok in en ze winnen dus omloop, dan mag je daarna de bol waarin je bij Helly. Moderniseringsplus vind ik op zich wel een beetje raar. Ja, dat het les hier. Het vaak weg, dan mocht dit al, dan mocht dat net. Ja, dat ik vaak verloren bedoel. Ja, dus uiteindelijk ja.
binnen het keertje binnen dan worden heel wat wetten en regeltjes. Die misschien net altijd heel duidelijk binnen. Ja. Wat poest niet gek van het verhaal van de directeur van de KNKB, Dirk-Jan van der Woud? Ja, als directeur van de KNKB dan... Snap je het wel? Dan snap ik het. Dan zie je wel het gesprek in maten. Bij van WC Eend, adviseerde WC Eend. Ja. Natuurlijk, ja. Simone hier wel natuurlijk bepaalde punten. Hier zit misschien wel de Ligon. Ja, dat is... maar dat... Maar Keertsen liep het nog steeds wel, vooral in het noordwestelijke part van Friesland. Het is ik net zo dat het Taskogers over het levenontal les die het nog weer aanneemt, of zelfs wel wat aanneemt. Hè. Dat benadrukt Dirk-Jan van der Woud. Dus dit dus de zege naar de verhelling en een opslag is van Erwin Zielstra. Maar het is de onderneemster dat niet, kijk ik even. De macht luidt wat meer bij de vereniging dan bij de KNKB zelf, hè? Ja, dat is het probleem. Als er echt vernaaiing is, of de mat echt iets plak vinden wat schokkend is in Keertsland, ja, dan bepaalt uiteindelijk de verenigingen nog wat er gebeurt. Dat is, het is net dat Dirk-Jan op een man niet de morgen steeds een keer van, jongens, dit door we die kant geven uit en zie je dat. Ja, hij luidt natuurlijk heel mooi uit op de socials. Ja, daar ben je punt natuurlijk, dat komt vanuit de KNKB en dat kies je zelf naar je eigen wens, kies je dat wel. Wat er echt wat barm had in Keertsland, ja, dan is het denk ik nog steeds gewoon de verenigingen die het op de algemene vergadering bepalen wat er gebeurt. Want had zoiets concreets van Sais dat zo goed was als ze dat verloren in de sport of in de organisatie of de aantal wedstrijden? Ja, of dat best wel een keer van nou, het is mooi zoals het nou is. Ja, ik vond het in mijn tijd al. Ik mis bijvoorbeeld, nou ja, daar ben ik natuurlijk wel een heel harde lul. Maar ik mis natuurlijk nog de opslagvakken. Want dat vond ik, als opslag vond ik dat mooi. En dat ik mijn daar dat hier mocht vermeens, dan koek even 2 meter dichterbij. En dan, dat vond ik nou de charme van Bergst en vermeens. Ja, dat. Zo ben er nog wel meer dingetjes wat ja. Neem eens in. Of 2. Nou ja, de ranking is extra punt. Ja, dat ben ik nog steeds niet voorstander van. Ik vond het speeltje van in het view van het spel vond ik mooi. Dat wie het beter te volgen hier, want dan... Ja, ik vind gewoon een ranking natuurlijk, want die hebben uitnodigingspartijen, die hebben afdelingspartijen en vrije informatiepartijen. Ja. En dan mag je een punt dan hing je. Als je altijd nog tennis is en individuele sport, dan snap ik dat. Dan heb je in je parcours wat rankingpunten dan hing het. Maar je hebt wel 3 verschillende functies binnen het team. Dus, maar dat ik weer verschillend bij elkaar keert. En dat is uiteindelijk in de loop van de tijd al wel fine-tuned. Maar dat, ja. Maar de meesten die het keertsen net volgen, die snappen er nou helemaal geen rekening van natuurlijk. Nee. En dat is misschien ik wel aardig als je wat meer publiek loeken willen onder die sport. Boetende keertslief hebben ze die er al binnenom. Dan mag je daar misschien wat meer, nou, dat de sport wat makkelijker maakt om naar te zien. Of wat simpeler, kwatter, sneller. Ja, dat ben ik wel eens ideeën geweest om op 10 te keertsen. Maar ja, dat is denk ik duurt. Ik zou er uiteindelijk net de volle sleutel willen. Ik denk dat het keertsen mooi zijn als dat is. We doen een plas en het bleef zoals het was. Ja. Ja, dat wist ik wel een conservatief eigenlijk. Ja, maar uiteindelijk binnen hoe de keertsen Arena Judith verkocht. Dus ja, ik denk nog heel veel dingen goed. Tuurlijk. Nou, we hebben dit hier in Bitgem houden de hinders. Nou ja, ik denk dat de lieke volle meesten binnen als je hoort, hoop ik eigenlijk. Nou, het zien we niet bij de hinders in Bitgem. Ja, oké, maar even volle als hier. Ja, oké. 2000 ongeveer, hè? Nou, dan teken ik voor de helft. Oké. Even deze slag maar pakken. Een eerste gelijk en zijs gelijk. Het wie een eerste vastprong van de patroon van Paul Dijkstra. Toen kwam de blessurebehandeling van René de Haan. En nou de belangrijke slag van Van der Bos. Die goed voorin komt bij Van de Haan. Kim Webberom. En die komt in de perk. Oh! Ja, in Zuiderkamp. Ja. Nou. En ze hebben gelijk, hè? Ik denk het maar ik wil het nog wel even zien. Ik dwaalde net 100% van de seizoen. Maar ze hebben hier heel gedecideerd. En dat mat. En dat is de prijzig in. Nou, hier een hockey, dus ik ben bang dat we het op basis van deze verhelling net zien kunnen. Hè? Want ja, dat is van de cyclus mij uiteindelijk bezet. Ik zit bijna op de lijn en ik wil eigenlijk 100% zeker dat hij doorheen doet. Nou, ja. Nog steeds? Ja, nog steeds. Oké. Hier naast me zit Ian, ik zit er nou maar aan nemen, die zei nee. Ja, maar ik zit volle dichterbij.
We zullen het nooit weten. Dan geen hockey. We hadden wel eens een hoorn om een hockeysysteem in te vieren. Maar dat echt sadjoer is. En dan ben wij natuurlijk als Omroep zijn zeer vermogend. Maar dat kon hij net betellen, ik je vertellen. Dan moest het begrutting een keer draaien. Dus 12 miljoen. De vastsprong van Van der Bos. Maar nog even hoe die hiem dus, want dat snappen misschien ik net. Toen bist je altijd op bestuurslid bij BIG? Ja, inmiddels heb ik me weer bijvoegd bij het bestuur. Oh, wist er even uit? Ik heb er even een periode geweest. Is er ruzie? Nee, integendeel. Nee, Okay. Drukte, ik heb een periode niet in. Oh, ja. Ik heb me nou weer bijvoegd. Maar de winnaar pakt een winterhinder. Ja. En dat is een bijzondere prijs voor zelfs. Dat ben dus ieder in de 4-4? Ieder in de 4-4. Dus net alle keertjes kinderen elk jaar om keertje. Of ons met fietsen. Ons met fietsen. Dus ja, een beetje keertje had misschien wel vaak 1 of 2 keer in zijn leven komen om een hinder te winnen. Ja. Dus dat is wel heel speciaal. Ik heb 2 keer zelfs gewonnen. 2 keer het wadden. Okay. Dus wel 2 keer in Fries hinder. Die staan bij jou nou in de gang? Nee. Ik heb ze verkocht. Oké. Ik heb net zo volle mijn hinders. Nee, ik maar het is wel, het is, omdat de wind natuurlijk wel iets unieks. Hè. De PC is uniek, maar een hinderwin is echt, de kist de corrivee en kist nijvregen dat iedereen naar de PC natuurlijk heel graag beter wint. En vooral mooie hinders. Even zien de opslag. Die net als mij. Jongen. Want het is toch Sijs gelijk. Of Skinner Sijs nou in het voordeel van het toer van Paul Dijkstra en Erwin Sielstra maar de bal opslaan. Die bal gaat heel leeg gelost en die keer retourneert weer. En als iemand dat keer dan is het teken, maar dan stuit hij. Hè? Ja, daar maakt het een keertje van, oké. Maar wel een opvallend moment toch, Johan? Ja, Want Erwin ziet de eerste omloop, vooral de omloop net geweldig in. Nee. Maar het is echt net zo dat het nou vlekkeloos gaat. Nee. De man bleef erbij, ondanks de blessure van René de Haan. Kan de man wel bijblijven. Dus ze hebben net zo volle macht dat ze afstand nemen. Paul Dijkstra voorin bij Teken. Die komt er net voorbij. Ja, goed die in, slim die in, toek die in. Dus Twageliek, het is wel echt een partij. Ja, ze krijgt net cadeau. Dat ze wel een skepje bij maken om even het verschil te maken. Want zolang die jongens bijblijven, dan had die man net het geloof van nou. Ja, dus een degelijke opslager en nog net heel succesvol wat dat betreft in de keertverraad. Ja, dat vliegen door Paul, ja. Maar dit dat is wel goed. Een keer de Bitgemer die daar heel veel meer op leven Armorpiek. Ja, excuus. Nee, dat niet. Doe is nog steeds wel objectief oordelen, toch? Zeker, absoluut. Nee, maar als je die ingeurt, dan is het Paul Dijkstra wel, want dat is gewoon echt een hele fijne vent. Nou, daar is die fijne vent. Die had de leading zelfs, Paul Dijkstra, in de hele finale. Kun je toch sissen. Dus komt nog een keer weer om. Dat doet hij goed, hè. Op je voet. Op zijn goeie. Retourneert hij. René de Haan. Waarom? In het perk. Ja. Het weekend een Flamingo. Ja. René Flamingo de Haan. Die halen we erin. Zo, hier kan je wat zien in de welling. Hier komt die Flamingo. Zo, up. En dan komt hij ook op Ian Weberon. Ja, want het is maar dat werd maar die linkervoet te laten komen. En de dikke leiding in Tusken. Nou ja, misschien een jou hoor. Dit doet René de Haan weer aardig.
Hier is er de opslag van het parcours dat oude leiding had. Achterin bij Erwin krijgt hem net heel goed onder. En is toch ook wel lekker keert hè. Ja, dan kun je zien dat die keeper is bij Bruce Boys. Ja, dat is... Riemer Hoekstra. Ja. Dus ik zit even te googlen op die Riemer Hoekstra. En volgens mij zie ik nog keeperstrainer bij Wiekels Halm. Of hij had het West. Dit is Erwin Sielstra. Voetballer van Jester Littens trouwens. Een kansje. Jouw het waar. Aan de andere kant is trouwens de tweede hele finale intussen ik woon tussen Marten Bergsma en Johan Sipma. Eerste bordje onder de Telegraaf in het voordeel van de ploeg van Bergsma. 1-0 daar dus, je 2-2, jouw 2. Grote favoriet is dit parcours voor zelfs Van der Bos. We hebben maar opslag. René de Haan krijgt een bof op. Hij mag nog even een tikje weer om. Hij lit op stuitje. Oh, dan heeft hij risico mooi. En dus is de keer net voorbij. Of is Wolf voorbij. Hij komt net retourneren. Ja, zij is het waar. Jure punten. Zie je dat die man gewoon te midden binnen van het komt wel. Het zal wel goed komen. Het zal wel goed komen, maar ze zullen wel even naar Loeken maken. Want daar zit ik weinig beleving in. Ja, het is mat op het tribunes op het stuit. Ja. Misschien dat het nog komt als de spanning in deze wedstrijd bloot. Van der Bos. Nou, wel goede opslag. Dan mat ze nog even om te komen, maar hij is net voorbij. Of is het verkeerd? Oh nee, het is verkeerd. Sorry. Niet verkeerd. Oelis bij de opslag. Hoe wat het dwan bij die Fatwa 6-2 vastsprong. Keerts was aan 10 meter. Kus. En Paul Dijkstra onder de opslag. Kiezen al op het rij is. Er komen 4 achterin, maar Woldroe hinnen en ik boeten. Dus zij is Fjouwer. Twagliek, zij is Fjouwer. Paul Dijkstra werk is er nou wel op het rij is komen. Ja, die is te makkelijk. Ja, die is te makkelijk. Die bent te mooi. Die maakt ze net hebben. Die maakt ze net hebben. Joh. Van 6-2 naar 6 gelijk. Ik heb een neiging om te zeggen dat dit een belangrijk punt is. Ja,
Dat hoeft nog net. Nee, ik wil net dat dit nou een... dealbreaker is. Nou, Lewis Jen, dat kunnen we pas letter beoordelen. Hij komt in dat geval mooi strak voor. Goede opslag van Paul Dijkstra. Tot 2 keer treden worden al deze Paul Dijkstra. En hij wil dat hij in elk geval van de tweede keer want daar is hij wist van. René de Haan wie ik 1 keer treden. En deze Riemer Hoekstra, 22 hier, pakt er nog geen derde prijs. Nog nooit een hele finale. Of in elk geval, geen derde prijs. Geen hele finale keer staat, denk ik. Focus op die Twagleek, Zijsgleek. Belangrijk punt of net. Het is vanzelf lekker als je als eerste op de rij is te komen. Net altijd dikke keer sluiten. Dus risico, hè. Dat doet hij knap, dat doet hij goed. René de Haan, Groene Trog. En zo steer zij 12 voor. Jou het eerst voor te steer. Maar draaien om het achter. Chinderpartour van Van der Bos. En dat is toch een tikje. Hoe het ik wend of keren. Ja. Goedien teruggeeft Anna van der Bos. Die brand is om deze PC succesvol te sluiten. Jere Machimaat tegen Triemstra. Voor zonde keer de PC te winnen. Van der Bos. Ja, nou boeten. Die vorige weer belangrijker. Ja. Ja, tegen Triemstra hebben we het al gewoon over dat PC-klassement. Die stiert dus tweede. En mocht hij de finale halen, we dus eerste. Maar liever get aan Van der Bos, ik net vierde. Hij is 6 jonger dan teken, maar stiert op dit tijd zonde in het klassement. 6 punten minder dan teken. Had er nou 30, komt dus op 31. Mocht hij dus de finale halen, komt hij op 32. En dan komt hij eventjes op plak 6. Dan mocht hij het winnen, dan komt hij op plak 4, vindt hij op het klassement. Ja. Toch leuk. Dat zijn wel leuke feitjes, ja. Is dat wel leuk dat ik het wel even neem? Ja. Oké. Dan ben je op jou en hij de beste keerster op de PC. Ja, dat is leuk om dat is toch net verkeerd. Familiefeestjes te nemen. Hè? Ja. Wist u dat? Ja, zo is het zitten. Hij is 26, ging nog even terug. Dan wist misschien wel, dan kiest misschien die punten van teken dan wel eens verbrekken. Maar ja, dan ben je daar wel een heel skofje erin. Voor de PC valt het misschien nog mooier als je wat geluk hebt. Maar... Ja. Ik denk dat hij een beslissing nam heeft die verstandig is. Is ik zo. Dus dan Lietsen op komst. Ja. Want ik zeg hoe het bij u stuurt gaat, ja, dan mijn paar Lietse benchjes, dan kiest de tijd wel op. Net onderschat hoe zwaar dat is, hè? Dat wist er alles van, hè? Toch wel eens een keer de fjouwer die dus kan weer rond de Telegraaf. Ze maakt er onhoudt daar wel echt een wedstrijd van. Al is de vastbangen toch, zoals een beetje verwacht ik wel, voor het doel van Van der Bos. Ah, dat is een heerlijke opslag. Ja. Ik wil bij een van achteruit zien. Hij houdt dan 2 cadeautjes, maar als ze dan binnen, ja, dan ben ik vaak net te slaan. Ja, eigenlijk vind ik dit het mooiste onderdeel van Keertsen. Zijn opslag, zoals Kit Anna van der Bos die had. Chris Wassenaar heeft dat natuurlijk. Jongen Sip had het nou een beetje. Jongen van een Meul, misschien ik wel een beetje. En die opslag, waar zijn knikje erin. Die ben haast net te slaan. Nee, en vooral ik net maar die snelheid. He, dan had hij dan geknikt. Ja, dan Had hij de beste opslag. Die stond ooit zoen haast in die Keertsen Libben. Of in die Libben, leek dat is het. Dat was hartstikke nog een keertje natuurlijk.
Nee, dat is... ik heb Chris Wassenaar in een goede tijd moeten maken. Ja. Nou, dat ging echt wel ongelooflijk woest, hè? Ja, ik kan nog even zien van de morgen. Ik juich hem aan. Ik kan er nog steeds een les van. Ja, dat snap ik. Nee, dat ging echt woest. En dat knikt echt, dat jongen. Die bal wint soms 2 meter boeten en die draait met naar binnen. Ja, hier hand die 2 keer zo groot winnen als die bal als net rijdt. Nee, en dan hij de laatste keer, ik heb volgens mij gewoon de laatste bal lieten rekken, dat ging dan via de topje van de vinger. Dus dat bij de laatste punt werd hij de bal de hand verliet. Dus dan heb je zo'n grote hand, maar dat gaat op de topje van de vinger. Ja, maar die rollen er op zijn topje van zijn vinger als het ware. Ja, zoiets, ja. Ja, dat ging wel woest, ja. Maar gaat dan eens een goede tijd, dat zijn dagen bij wie die gewoon net bekeerd zijn. Dat is echt ongelooflijk. Ja. Trijgeliek. Nee, maar de wetenschap dat ze dat dingen eerst op 6 kwijtrekken. Ja. Hier is dus ik zeg jou om 12 voorsteken. Huh? Dus intussen trouwens misschien de 12 van het parcours van Bergsma, in het parcours van Sipma. Teken. Ja, zie je toch van tevoren verwachten, misschien wel hopen op een wat eenvoudiger hele finale. Van de hele finale zien we van deze finale. Hele hege bal nou. De boet niet. Zware wollen vastsprong. Je moet toch verwachten dat deze wat inziedigere wijze zo in het voordeel van het doel van Van der Bos. En dat is hij onnauwd aan net. Dat neem je toch eventueel, mochten het maar al wollen streeploeken, nou weer mooi naar de finale. Jongdal, als het der wol inziedig is, ja, dan spaar je toch energie. Ja. Hoe belangrijk is dat? Want ik denk dat er wel een soort bezig werkt om je heen. Ik wil eens zeggen, dat kids. En ach ja, dat is helemaal net zo'n zwieren sport. En dat is een topsport. Nou ja, het is een topsport in die zin dat... nou ja, kijk hoe Anneke Dienstra in jou Tour de France reed. Die trainde er elke dag oeren voor het hele jaar terug. Dat is bij kids natuurlijk net het geval. Tuurlijk heet het net maar vergelijken. Maar ja, het is een kids is gewoon op een gegeven moment. Het is je gaat ook een hele dag. Ja. Fjouwer omlopen. Je laat je op. Daarna hebben we een heel kort rust en dan mag je weg. En daar zit eigenlijk een beetje de bottleneck. Ja, je voetbal je dan heeft het 44 minuten en dat is het. Fjouwer omlopen, elke omloop begin je gewoon weer bij 0. En dan mag je misschien al je weet niveau hellen die een omloop ervoor ging. En dat is gewoon wel moeilijk. Ja, dat is toch wel voort. Katten sprintjes, constant weer. Nee, ik heb een heel soort voetballers wel mooi maken die denk zijn van nou ja, keertje dat wat is dat nou voor sport. Maar die een heel soort spierpijnen gewoon hebben en een weekend uit natuurlijk. Ja, je ziet wat het teken op de PC van de 4 waar is de keer we binnen Gruts en Dono kleer. We horen op terug zien vrouw weet ik in de band. Ja, er zit toch een vraagteken achter. Dan denk je toch, Soer misschien nog. Erik Werheitemem. Triemstra. Nou, sorry, ik spits hem al even. Dit is wel echt een laatste kleer. Ik ben er wel een beetje kleermaars uit. Het is nou ik. Ja, het is nou ik goed zo. En op een gegeven moment dat komt misschien ook omdat echt dat die knoop terughakt is. Dus dan is het ook definitief. Ja. Maar ja, als je een keertje dan kun je dan wel een paar seizoen mooi. Van der Bos. Voslijn liep weg nog. Maar nou net meer. Nou zit Van der Bos ervoor. Jouw het waar. Goeie zitbal.
Het botje maar weer om. Zuid van der Bos. En Erwin Sielstra weer aan de opslag. Boeten. En bij verslijning Liekwicht. En de opslag weer van der Bos. Bij die Trijgeliek, Fjouweliek. Bloot dicht bij elkaar zitten in deze hele finale van de 112e PC. Vooral als Van der Bos dit is een partij toch wel wat meer boeten gooit dan dat hij in de eerste 2 omlopen die. Ja, die eerste omloop is in de 4 wezen. Die helemaal wat vingers in de noos. Ja, ik heb een beetje het gevoel dat hij wat doorhellen wil. Wat Erwin mist, steeds maar, dat hij een beetje compenseren. Dat hij denkt van nou, misschien moet ik even iets meer doen, omdat ja, dan ga je misschien een beetje boeten je kind keert en nou, ja, dan heb je wat meer foutjes. Nou, het is wel een fase in de partij, nou, ja, je wil eigenlijk nog wel afstaan nemen. Ja, op het toer van Dijkstra kwamen eerst voor. Maar daarna na het toer van de Bos de leiding. Als ik nou op jou met 3 achterkom, als deze bal bij gelijk boeten gaat, dat gaat hij dan net. Hij weer goed op, maar alleen maakt het er nog een hele dikke keert van. Ja, doet die knap. Liek het toch net meer les te hebben van zijn kribbel, hè? Als ik het, of nou ja, of je aankomt of ergens ertussenin. Dus je zag dat bij de oorhele finale die tussen al skinnen treien eerst. En dan zie je het voordeel van het toer van Bergsma. Die kijkt op Sijsgeliek met het skinnen treien. Dus denk je dat heel rap. En dus een keer poppen. Dus is het hier Sijsgeliek, Treigeliek, Sijsgeliek. Hier de spanning dus. We hebben het net verwachten aan de andere kant. Heel eenzijdig, we hebben het net verwachten. Nee, de toer van de Johan Sipper die zelf weer in achtervolging hadden. Ja, kijk, zoals in de eerste omloop doet ze maar 4 van het wachtstien. Toen maar 3 eerst, nou Ber. Ja, en ze staan er weer bij als derde vogeltjes. Ja. En dat wie in die begin van die omloop ook zo. Dus ja, ze hebben er net van leerd. Maar nou eerst dit moment. Treigeliek, Sijsgeliek. Dat hebben we op Twakkeliek, Sijsgeliek ik al mee maken. Dat het Sijsgeliek wie had eerst. En nou weer dus. Treigeliek, Sijsgeliek. Paul Dijkstra. Mat in natuurlijk. Dat is maar is te makkelijk. Oh. Daar ligt de goat het wel weer even zijn, hè? Tegen Dijkstra. Ja. Daar komt die kremietengiet er ik een beetje in. Die Matti, ik wil Sjente krijgen in het parcours. Want er zit wat Matti nog in. Ja, en hij heeft het mooi op van Paul. Hij is te voorzichtig. Ja. Hij ging gewoon hij ging gokkenmatten op achterin. Maar dat is... Alle ballen op Erwin. Ja. En dan gokken. Want ja. Deze bal op die hichte, ja, die hoest deze man net niet aan. Nee, ze zien de vastsprong in het eerst. Ze jou moet handen en het is nou Fjouwer op het treien. Van het toer van Van der Bos. En als je nou met Knoeskens in zijn toer hebben, dan moet hij ze wel met 2 handen pakken. Want ja, tekens dit goed op te slaan, of gewoon om uit te slaan. Hè.
Even de wand weer stevig krijgen. Voordat Paul Dijkstra opslaan mooi. Maar daar komt hij. En nou doet hij wel was toch juist. Ja, en daar maakt ze heen. Doe hast hem als Bitgemerk een beetje opleid, Paul Dijkstra? Nee. Oh. Hij is net goed worden dankzij die. Nee, absoluut niet. Oh. Ik denk dat hij een heel soort leerd heeft dat hij met de afdeling voort mocht naar Hans en Tjissen. Ja, Hans was een aardig Steenstra. Ja. Daar had hij wat hier met Jedrik Oer, dat hij dat laatste op mijn KKB-site stond dat hij voor het eerst een Haakelse partij woont hier, maar hij had maar de afdeling natuurlijk wel een soort Ja, verschillende afdelingen partijen die nou op haakklassniveau. Ja. Maar in de haakpas is hij toch meer een middenmotor, mag ik het zo is, of beledig ik hem daar mooi? Nee, het is de top van de eerste klas en hij zit in de hoofdklas. Dat... Zo, dit doet hij goed. Ja. Waarom? Perk zelfs. Het liet met die ene komt het heel snel en door dan die heeft wat lange tijd. Nou ja, dat is. Nee, maar er is sommige dingen met geluk in de maten. En... Nou, hij is 24, dus ik ken ik nog heel mooi. Ja, zeker. Ja, teken Triemstra achter in de perk nou, zag ik. En Erwin voorin. Op de opslag van Riemer Hoekstra. Wat vinden we ervan, Johan? Nou, dat is even intimideren. Oh. Teken slaat eigenlijk alle ballen naar voren en ja, dan moet hij eigenlijk zijn hand verlezen. En hij verlaat zijn hand net. Nou, ik een skoflijst van zijn schouder, teken Triemstra. Dat is nou goed, dat is clear. De ziekte van Bechtref. Ja, dat hoor je. Dus ja, maar dat is nee, maar qua medicijn volgens mij goed onder druk. Ja, en hij had dat lijst van zijn schouder, had hij goed behandeld. Weer toch kliniek in Naarden weer het leuk, ja. Voornamelijk. Laat er wel, er is wel 2 flink les van hebben mij. Ja, dat klopt, dat is een heel terecht weg, maar dat is ook met de sportman in teken, die het natuurlijk op een hele professionele manier oppakt. Ja. Op tijd. Ja, teken is wel een stereotype voorbeeld van iemand die er wel van Libben had. Ja, absoluut. Ja, dat kiest... Fjouwer om het rijden, Twageliek. De opslag van Even Sielstra achterin. Riemer, Hoekstra liet hem gaan. En dat is een toekenbeslissing, want die krijgt uit. Dus weer Fjouwer, het waren vastsprong, ja. Het bloot een partij. We horen de hele finale tussen van Trijeneert, Trijen om in je bun. Doel van Sippa. We zijn bezig met de comeback. Mogelijk. Het is maar in je eerst. En dus die oren, hele finale. Maar de favoriet voor het winnen van deze hele finale onder opslag. Maar ja, komt weer op 6 achter. Op 6-2. Vorige eerste ik al, toen pakte ze hem nog. Ja. Toen iets 6 jou en nou is 6-2. Teken zullen wij markeert deze kant uit bollen, denk ik. Voor dat Fjouwer Racing League. Nog net. René de Haan die zei het, ik zie maar Paul Dijkstra, ja wat maak ik daar mooi. Dat wil gewoon net, hij draait bij me bij. Ik heb hier wat beter zien, denk ik. Zo, je denkt, ik ga hem, oh dan ga ik hem toch net. Dat we in. Zullen jullie misschien denken, nou 2 aan het rijden nog. En dan hadden ze de 4 bordjes. Ja, zijn je vorige is het vanzelf nou nog net.
René de Haan voorin. En de Mantgemer. Van der Bos. Strak voorin. Goeie opslag, maar ik goed genoeg voor het parcours van Dijkstra. Want René de Haan slaat hem uit. Maakt er een keert van. Ik teken wel bij voorin, denk ik. Neem ik gewoon net. Ja. Paul gaat op, dan je teken wel voor denk ik. En het is een keertje. Die ze gewoon bij denk ik pakken kunnen. Nou ja, dan is het wedstrijd gelijk. En dan is het denk ik weer op een goede kant dat ze de druk bij Paul Dijkstra in de spons komen. Paul Dijkstra. Oei, tussen in zijn bal. Komt 4. Ja, komt heel 4. Goed team toch Erwin Zielstra. Die toch wel Shellit in deze partij belangrijk te wijzen voor zijn parcours. Want het wie is 2, het is nou 6 gelijk. En nou wat ik wilde zeggen, dat als ze die 4 bordjes pakken, dat het dan klaar is. Nou, had hij nog maar de bal, had hem een bal achterin te gaan en net op maat betekenen. Oeh, ja. Hij is goed op. En Kweer. En hij gaat Kweer. Oh, Fjouwe gelijk. Ja, vliegend op Paul. Daar zit Levin. Geen 4 voor me draaien, maar Fjouwe gelijk. Ja, goed tussenin. Een beetje op zijn linkerhand. Dan is het moeilijk om die bal uit te slaan. En daar hier weer Zielstra moeite mooi. Dus nog altijd een partij. Fjouwgelijk en de opslag van Paul Dijkstra. Kan hij nog zo'n bal ertussenin slaan. Dat doet hij Wol nou wat minder moeilijk dan is correct. Want ja, daar gaat hij. Boppen van Erwin Zielstra. Dus harde zij wel de leiding. Ja, we krijgen wel eens de vraag bij de omroep van hey, ja, nou binnen 2 partijen bezig. En vooral net Keertsleef hebben ze die stappen dat dan net zo goed. En waarom volg je op die orenpartij dan ik net? Nou ja, het is haast net het waan om heel iets te skekelen tussen beide perken. Dat is dan ik wat moeilijk van jou te volgen thuis. Dus we houden het eventjes bij één partij uit het algemeen. Mocht die orenpartij richting het einde gaan, dan wissel je wel. Maar goed, daar is het nog altijd een trui om in. En hier is voor jou gelijk. Dus zit de meeste spanning in deze partij. En volgen we die nog altijd bij de opslag van Paul Dijkstra voorin bij tegen Triepstra. En die bal gaat ik flint boppen. Samen het eerst Erwin Zielstra. En is het nou de voorinzet tegen Triepstra. Dan is het weer misschien een Fjouwer. Toch weer in de achtervolging. Zoals haast de hele partij al. Paul Dijkstra. Tussenin weer. Maar misschien weer wat te makkelijk. Deze keer nog wel weer om. René de Haan. Rekt hem net geweldig. Nou. Rekt hem eigenlijk heel goed. Ja. Ja, ik denk hij gaat vrij gauw de kweerlijn in. Dat wil maar stuit. Maar hij komt er heel lang weer om. Dus een lietse keert van 4 meter. Ideale keertje van de Bos. Hoeft hij net nou te denken dan... Nee, houden. Ja. Riemer Hoekstra. Bal. Gaat Boeten. Ja, geen size. Ze bleven ze wel in de wedstrijd, maar nemen ze nooit echt het initiatief in de wedstrijd. De van Paul Dijkstra. En wel maar de wetenschap daar en eerst eigenlijk wel meer. Hamad ging mooi 6-12 voorsprong. Ja. Dan. Er hebben wel meer kansen lijn al. Ja.
En aan de andere kant zijn match er een echte wedstrijd van is al meer dan we van de voren toch zien. Klopt. En het bedoel van Sipmaes werd wel maar een comeback. Want het wie treien niet. Het werd treien om 1 en het is niet krijgt treien om 2 worden. Oh, een goed perk ik. Inmiddels ik al eens keer naar 2. Ja. Dus dat is mooi. Dan kunnen we deze armmaatje geven we even terug naar die orenspannende partij. En dat gaan wij het lijf zitten. Van der Bos. Nog geen 4 wisten. Nee. Riemer Hoekstra nog even. Hij is goed. Krap die in. Het hoefde net, maar het weer een liedje keert. Maar door het al een boppenslag ik. Ik lekker vat zelfvertrouwen. Maar nog 3 kansen nu voor Sint-Petoer om toch op de 5 eersten te komen. Van der Bos. Ja, die gaat kweer. Ja, die gaat kweer. Derde binnen 4 eersten al van het parcours van der Bos, Streamstra en Zielstra. In totaal 13 PC-overwinnings als je alle bij elkaar optellen. Zei ik nou weer omkomen. Wat 12 min, wat 312, wat 4 om 3. Het is nou 400 4 heel dit een eerste achtersprong. En dan begint hij maar een boetenslag. Ja. Weer een cadeautje. Van der Bos. Achterin bij Riemer Hoekstra. Maar het stikt weer om. Keetske van der Bos van de opslag A. En weer Zielstra maar doornemen. Wisselend succes deze dag. Maakt dat zo sissen de opslag van Erwin Zielstra? Ja, de eerste omloop vond ik hem gewoon heel slecht. Het is net dat het... De tweede omloop vooral, hè? De eerste omloop in als keer de 4 eerste, de tweede omloop. Een tweede omloop, ja, tweede omloop. En deze omloop, ja, ik ken dat net zo dat ik denk van bliksemdoof is die het geweldig in deze PC daar. Nee. Maar misschien bewaart hij het beste of het laatste. Je weet het niet. Nou, let op als Erwin Zielstra, maar de opslag goed voor Inwol. Ja, die mat weer weer omkinnen. En de dot van den Bos. Toek, heel toek. Komt hij weer om? Ja. Helemaal onder het perk. Ik heb net het idee dat dat de bedoeling weer. Nee. Maar hij helpt wel. Dus ja, dan ben je nog 3 punten. Eigenlijk 3 slagjes verwijderen van de overwinning. Lekker in het zintje. En boven dat was hij 2 punten vanzelf. Er zal wel een stukje ontlading bij komen, denk ik. Zo. Ja, René de Haan. Begin van de wedstrijd moest hij even 4 minuten naar de kant van de blessurebehandeling. Maar dit doet hij goed. Fjouw het waarvoor.
Volgens mij keert die man wat laatst in deze samenstelling. Volgens mij komt Jan Tiemen IJsma in dat parcours, volgens mij, als ik net vergis. Is dat al zeker, ja? Jan Tiemen heeft u het parcours van Remmel, Bauma en... Ik zal het daar even checken op de site, maar volgens mij... Ja, die gaat ik boven, die gaat naar de zijs. Ja, Jan Tiemen IJsma keert nou maar Remmelt, Bauma en Gerben de Boer. Maar die zien plakken we die naam toch even Pieter Tolsma. En dan zoe Jan Tiemen IJsma plak je in van Riemer Hoekstra? Volgens mij al. Okay. Ja, de stand in de stellerij is al wel een beetje geen. Nou, in de top nog net echt soort verschillings. Als ik het een beetje om je heen en her, komt dat dit seizoen misschien niet meer. Ja, dat hebben we nou ook op papier, ja. Dus Paul Dijkstra, Nederhaan en Jan Tiemen IJsma. Nou, die Hoekstra en ik al bij Petoer, of dat maar net? Ik het net, hè? Zij Sjouwer. Ja, hij gaat hier liet uit weer. In ieder geval wel met level opslaan. Dat wie een net al te dikke keert. Aan de overkant is het tussen Voslijn en Liekwicht. De comeback is Voslijn, Krij is in de league. Deze bal is, nou, Johan. Ja. Okay. Netjes Paul. Kids. En als die Kids voorbij gaat, dan wordt het 4 wees in de league. En dat zien we van de voren net dacht. Goed, Sofie is er net, want als ze hem net voorbij gaan, dan staan ze op de D. Het is een net al de dikke keert. Maar dan hij natuurlijk nog dit gedaan van de Bos. Dus wie zit er onder opslag? Dan maken de afstand van de keert, maken die uiteindelijk net uit. Nee. Ja, je bent eigenlijk sinds als hij in is, dan is dat clear. Ja, die kon ze achter aanwezig. Hoeft net. Maar dat is wel eens het probleem. Het maakt bol binnen het touwen. Nou, liet het dan Machen van der Bos. Wordt het 4 gelijk? Of komen zij op een matchpoint? Keerts van de middenlijn. Bal strak voorin. Maar Geert voorbij. Heel goed in. Helemaal net. Hij is in en het is clear. Nee, hij is in en ik in Bopper. René de Haan. Goed in. Ja, nou jij hebt publiek ik. Wie vindt dit mooi? Wat die shot. Dat het 4 eerste gelijk wordt. En wat nou de hele wedstrijd begon ze op een stuit. En dan mag ze hier beginnen. Ja. Dus ze lezen nou volledig de druk in de spoor van Gertanne van der Bos. Ja. Nou, Kindy daar wil vaak goed mee omgaan. Maar ik wil ons net. Nee. Ja, zo simpel is het wel, hè? Ja. Zat dichtbij die 2 punten in het PC-klassement. Zat dichtbij een finale. Ja. Ja, zij had die de nog eerste finale. En dat is zij natuurlijk heel dichtbij nou, dat bedoel van Paul Dijkstra. Ja. Van den Bos, kan die omgaan, maar die druk. Hij gaat een boeten. Werd boeten, hè? Werd die eerste in het eerste boeten. Ja, dat is elke eerste is dat onderwaarde. Zo. Ja, ze is er weer achter. Oei. Wordt dit een stunt? Ja, het is al een verrassing hoe de wedstrijd verrint, maar wordt het compleet maken? En dan snap je het soms net, want ik denk doordat een versnelling minder. En gooi die rotzooi ervoor en dan omkeert ze, maar dat zit net in het systeem. Het is toch wat meer, hè? Dan kreeg ik net zo volle gang. Dus. Nee, maar ja, dat had ik niet in vergelijking met deze man. Nee, maar ik denk soms, ja, maakt het al iets aan man. Nee, het is geen Tjesse Steenstra die het in die steert. Dus ik denk, ja. Nee, bij René de Haan en Riemer Hoekstra, maar die steert prima te keertsen nog nou daar. Maar ik wil een soort Vlaanderen zonder opslag, maar Van den Bos. Maar nou, wel goed voorin. En hij maakt wel weer om. Dan tot hij goed tegen, maar net onbeperkt. Nee, wordt nog keer toch Riemer Hoekstra. En dus een keert van 100 meter.
Nou, hier is Teken heel blij mooi, Jorg. Ja. En waarom zou hij er blij mee wezen? Nou, dan weet ik in ieder geval een keer die kant uit en dan kan ik daar zelf het verschil maken. En dan komt aan het moment dat Paul die kant ook op. Ja. Dus ja, daar zit ik wel een bepaald stukje druk op van ja, dan ben je wel heel dichtbij. Ja. Nou, ongeacht wat Paul die hier signaleert, dat is... Opslag van Erwin Zielstra. Oh ja, hij wil goed in, hè? Knap. Vakliek. En een aardige keert. In het voordeel van de Bos, maar zit ze dan. Ja, het draait ik goed voort. Viergelijk, Twagelijk, Erwin Zielstra. Die krijgt een mooie zitbalk en die dat nou weer leveren. Ja, maar hij komt er heel knap uit. Ja. Goed in, toch Riemer Hoekstra daar achterin. Nee, net een hele dikke kids. Maar hij helpt het denk ik wel op maximaal uit. Ja, en uiteindelijk nou dat laatste is, liet hij eigenlijk zien wat hij kan. Deze twee ballen, dan zie je het gewoon eigenlijk wat in. Ja, wat ik eigenlijk de hele dag wel een beetje mis bij. Maar wel in het voordeel nou van de toer van de Bos. Maar twee net al te dikke kids. Dus het fjouwer om het trein is. Intussen van het parcours van Bergsma. Die is correct. Trein is nog riegen van het parcours van Sipma. Dat trein liep. Nou dus fjouwer om het trein van Bergsma. De Gemaasteta. Maar is Jen waar de eerste finalist werd. Een opslag van Riemer Hoekstra bij die keers van zijn 600 meter. Komt Heeg achterin. Die mat kinders zoals ze betekenen, maar die kind, ik wil bij waarom? Nee, ik krijg net. Nee. Toek Delloy, hè, toch teken. Heel Toek Delloy. Oh, ja. Als dat helemaal de bedoeling is, weet ik niet. Dat is net? Hij rekent net vliegend volgens mij. Oké. Maar er in Del eens een keer mijn wand is teken, dat is... Ik wil graag geloven dat het heel bewust is, maar even omdat ik toch beter bekend. Luidt dat wel heel mooi. Ik denk dat het heel blij mee is. Nog een keer. Achterin. Zielstra. En keer die waarom. Ja! Ja! Heel mooi die in het er beneden aan. Zo. Zwaai. Zuiter. Niks op het neer. Jouw gelijk. Knap die hè. Op dat moment. Maar je toch maar kalm blijven. En ik denk dat ze misschien wel tocht hebben. Het bedoel van de Bos. Die wat keer te pakken. Maar dan zitten we op een size. Maar dat is net zo. Het is een fjouwer. Ze bleven in de wedstrijd. En als je zo lang in de wedstrijd bleef, dan kun je misschien niet wel aanmaken. Publiek viel dat ik on. In deze hele finale van de 112e PC. Even wachten op het veld hierna. Dan gaan we één keer wat er op het veld zit. Want het is net alleen nog maar een finale plak. Het gaat hier om tegen Triemstra, die de beste kids op de PC alle tijden werken. Dat kan nog altijd, maar dan komt de kids. Terug van de middenlijn. Want deze treinman, Paul Dijkstra, hel nog nooit, Paul Dijkstra, nee, de Hana Riemer Hoekstra, hel nog nooit de finale. Zij wel, hij won hem 6 keer. Tegen Triemstra won hem 6 keer. En mocht tegen Triemstra deze wedstrijd net Olympië, dan komt hij op een dealt eerste plak. Qua puntenaantal. Omdat Hotse Schuul meer van de prijs pakt dat. Loopt hij op het nummer 1 steen. Hij hoort het af nog meer. Rijn de Triemstra. De heid van Teken. Teken weer achterin tegen Triemstra. En er weer Zielstra voorin. De Luid in Keets en Riemer Hoekstra uit Halm. In onderopslag. Komt achterin bij Webber Teken. Die kind dat vol. En dan gaat ik richting de boppen. De Wuttel juicht. Maar hij is er nog net. Hij is er vol. Zij is fjouwer. En dus het eerste matchpoint in het voordeel van het parcours van de Bos.
Hij bleef ijzig kalm. Als ze deze pakken, dan kan het net doorzeilen dat er een stukje ontlading bij komt. Want hij moet dan heel vierwijk aan. Heel vierwijk komen. Het applaus van het publiek. Dat ik field en ik weet, want ze zijn kennis. Dat is een slag. Een historische slag wijs ik in. Paul Dijkstra kan er nog wat ondaan. Maar ja, het zit goed in het perk. Hij zal graag nog een keer opstaan willen, denk ik. Een mogelijk historische slag. Hij slaat op, Gert-Allen van der Bos. Maar pakt er het punt, dan zwaagt hij ervoor dat tegen Riemstra de beste PC-keertser aller tijden is. Dan gaat hij Botse Skuul voorbij. 4 gelijk, 6 fjouwer. René de Haan voorin. Riemer Hoekstra achterin. En Keerts op de middenlijn. Van der Bos. Hij is in. En hij komt net voorbij. Nee, hij helpt het net. Hij helpt het net. En daar is hij. De 200 de loft in. Bij Teke Riemstra. Wat is het, man? Helpen hem. Ja, hem. Een historische overwinning. Hij helpt net al in de finale. Hij zorgt het van Piekenvel. Bij zijn heid. Reindert Riemstra. Hij is de beste PC-keertser aller tijden. En zij gaan er met alle respect aan. Want wat hadden ze er een mooie wedstrijd van maken. Ja, en heel lang op het toer van Paul Dijkstra. Ja. Oh. Wat het de man zo moeilijk maken. Hè. Vluchting, want de hasten. Ik ga hem, hè. Ik ga hem wel even nog eens jongen. Ik heb het, ja, ik zeg het gebaar. Hij is er maar eerst, denk ik. Ja, dat denk ik echt. Maar wat wie dit ongelooflijk mooi samen, jongen. Oh ja, ik denk dat wat 20 boeten in totaal. Dus, en die man, ze keerst niet goed. Ze houden ze ervoor. Ze sloegen een pivot dat het moest. Ja. Maar ja, dat ben wij dit hier. Ja, nou ja, dat is prima. Ik ga me wel afvragen, trouwens, in Dallas nog even hoe die punten. Ja, maar waarom net wat jadder wisselen in het perk? Doe achterin op die hege ballen die er kwamen. Want hier is er wat meer grip op. Nou, ik heb een inslag zo zeer matten. Ik kreeg draaien boven op jouw gelijk. En toen liet we Erwin staan. Maar ik vond Erwin net slecht achterin. Hè? En ja, zelf heeft mezelf denk ik nou niks doen. Toen ik net geweldig. Nee, klopt. Maar goed, nou moest het in op de laatste of jouw gelijk. En dan slaan ik hem wel voor. Dus, lekker. En dan komen ze tot 4 weer een gelijk. Waarom? Heeft ooit toch, jongens, dit glipt is uit de hand, hoor. Ja, nee, er zit er zijn. De spook wel heel, wat denk door je holle heen, maar je bent straks gefocust op die partij en op je eigen spul. Zou ik op een gegeven moment toen we voor jou eerst een league maken. Zo jongens, nou, ik net te vol met elkaar bezig wezen, maar gewoon zelf goed wezen. En we binnen natuurlijk beter als hun, maar de bal maakt er wel in. Nou, dat dient je net. Slagen we net goed in, de hele partij alles net. Ja, deze laatste gelukkig wel. Ja, precies. Het wie zo'n typische partij na de partij, want Sint-Tjessen die Van der Bos meesterlijk natuurlijk. Ja, en toen hier ja, ik een peerboeten, maar nee, als Bos zou opslaat, dan krijg je in de hele finale geen partij. En alleen nog, ik is langer nog mooi om te weten dat hij onvoorspelbaarder is dan het waar. Maar het is ik wel zeker een appje van de grote sponsor Henk Vlietstra. Die zei op de PC daar, dan kun je maar beter bij hem wezen als Chin hem wezen. Nou, dat maakt ik wel wat weer, hè? Henk Vlietstra had al die gelijk teken. Hij heeft ooit wel eens een keer een PC met hem keert. En ik net woon trouwens, maar dat is een heel verhaal. Dat is net een leuke herinnering. Deze is nou wel beter. Ja, dat weet ik. Ik zeg ze steenteken, 28 punten. 28 punten, er kan nog hierbij. De mat hierbij. De mat hierbij? De mat hierbij. Maar ja, precies gelijk daar. Ja. Dus een ziltje in, maar beide bent hele goede toeren. En die verzin je dan ik om er te staan. Maar even voor alle duidelijkheid, dit is wel belangrijk voor jou. Dat is dit klassement. Dit klassement ik pak. Hij heeft alle klassementen. Dit is toch uniek, jongen, op die 24e optreden hier. Ja, dat is ook geweldig inderdaad. Van de moment dacht ik van, ja, ik heb jou keer net een prijs doen. Dat die jou keer de eerste omloop rouwen. Dus dat betekent dat ik nooit de tweede omloop rouwgang ben. Dus daar houd ik Michel ook al vast voor die tweede omloop. Maar nou 21 prijs, dan 24 PC's, zoveel punten. Ja, het slaat ook nergens op, maar ja, het was zo. Ja, het is prachtig mooi. Het is correct een jongensboek, man. Ja. Dat schreef een jongensboek. Ja, nou ja, zeker wel. En dan moet ook goed nog een krans opkomen, dan is het helemaal geweldig. Dat is een jongensboek mooi. Nou zeg ik ter spandoek voor jou tot slot. En daar staat het, is het nou clear? En er zit een vraagteken achter. Dat komt uit die familie, wij. Dat is hartstikke leuk, want dan heb je bij een vrouw die in dus. Ja. Dat geldt mij de mogelijkheid om weer eens in te stappen. Dat bedoel ik. Maar goed, ik ben volgend jaar 43, dan moet het lichaam ik mooi werken. Van harte lokweensken en maak je er een mooie finale van. Ja, en ik hoop dat het mooi wordt. Ik voor Jim en voor de joggers. Dank u wel, Teken.
Ja, dat is typisch tegen Riemsma. Hij denkt net alleen nog aan hemzelf. Hij denkt ook echo aan us als taskogers. Jim thuis als taskogers op de televisie. En die hele finale, daarin de spanning. Ik hield dit verderop, want nevens mij stiet het fjouwer eerst een gelijk Roelof tussen het parcours Bergsma en dat van Sipma. Dat klopt. Het is een bijzondere partij daar. We gaan natuurlijk maar eens een beetje die partij volgen. Als we vol in die Vierde League niet krijgt. Maar dat historische moment van teken, ja, dat is toch mooi dat we dat maken hebben. Ik zie mijn collega Johan van der Meulen, die ooit een PC mooi tegen Trips Ramoen had. Ik zie naar die Erepsen en de Piekenveld die al. Ja, dit is wel een moment in de geschiedenis dat wij goed bijwijzen binnen. Ja, dit is iets unieks. Dat gebeurt, ik denk, nooit weer. Dus daar winnen wij bij. En dat is prima. Dan gaan we hoe naar deze partij, want dat is toch wel een bijzondere partij. Het parcours van Marten Bergsma, die maar skinne treien is ervoor. Toen werd het treien gelijk, fjouwer om het treien van Bergsma werden, nou fjouwer gelijk, skinne fjouwer. Dus wel constante leading van het parcours van Marten Bergsma. Maar dit is de bal gaat boppen van Pop, van Gabian van Popta. Die dus, hoe dan ik al verder komt als hij een parcours genoten van Vlinier, Menno van Swieten en... Tjesse Steenstra, ja. Wie dat ik al weet. Ja, wie dat ik al weet. Tjesse Steenstra. We wonen die vrienden hier de PC mooi en die wonen daarna weet ik toch hard op ziede zetten. Dus Gabriel van Popta. Nu dat heel om deugd was. Dus, ja, dat denk ik, ja. Want dan weet ik net zo prima uit doen. Nee, en uiteindelijk uit zijn 1 punt snap ik het ook. Als je zag volle winnen in het seizoen en je wint de PC en dan wil je een paar dagen later aan de kant zetten. Ja, dan zoek ik. Ja, dan. Maar voelt het wel een goede kaart of een logische kaart? Ja, op basis van de PC joh nou net, maar... Rick Mindersma is misschien wel talentvoller, breder. Dat loopt altijd een discussie. Je helpt bent topatuur uit elkaar. Ja, dat is benauwde dingen. Dat weet je net jij dat je het amateur omgaan. Ja. Nee, hier is weer alles in liekwicht. De winnaar treft dus het parcours van Gert-Arne van der Bos. Gewoon bij Soen die gaan dan makkelijk in die hele finale terug. Maar dat had toch een soort energie kosten. Ze kunnen wel wat langer reis nemen om het begin van de finale aan. Dat voordeeltje had ze al wel. Dit is een mooi keertje. Bergsma alert. En wat natuurlijk echt het geval wijzen in dat ze denken, ja, uw doel is nog heel, we kunnen nog vrij keertje. En dat echt weer een voordeel wijzen in. Ja, dit is Marten Bergsma uit Minneskeer die de Tour slaat. Die had de PC natuurlijk ook al een keer won. Dus de enige van dit trijental, van dit parcours. Joren ben ik nou wel wat jonger, maar toch. Twaaielien Hessel Posma van Wezen nog de finale. En neemt ze op sleeptouw. Fjouwer en zij fjouwer in het voordeel van Bergsma. En hij, wat eigenlijk de hele dag al verzwaardig dat ze in de wedstrijd bleven. Dat maakt hij nou eigenlijk niet van. Goed voor hem. Dat wel. En hij gaat voorbij. Hij gaat voorbij. Oei. Ja, dan die Koostra misschien. Dat ken ik weer nog. Nee, volgens mij vanuit dit eegpunt dan hier die hem wel hekken. Ja, dat idee ik namelijk. Sjen of bij Deggelikje, hè. Nou, die eerste stap naar links. Het is kijk de penalty, hè. Als de keeper de eerste stap naar links doet en dan gaat naar rechts, dan ben je vaak al te let. Dus Geert hebben Hoekstra. Nee, die hem hoor. Dat maakt je let zitten. Ja, het heeft wel een wichtig punt, want dat wie. Ja, toch een beetje de nummers 2 en 3 van dit seizoen op Nauta. Deze 2 toeren. Dit is Boeten. Ik zie ze nummers 2 en 3 op basis van de ranking en de uitslagen. Het parcours van Tjesse Steenstra en over Swieten wonen de meeste partijen. Ja. Dit parcours woont er Fjouwer en de parcours van Bergsma 2, nevens mij. Ja, en die heeft natuurlijk nog maar de malheur van Pieter Jan Keert. En dus ja, die heeft natuurlijk ook wel... We zien die denk ik misschien ook nog wel meer won. Ja. Pieter Jan Leijen naar een mooie rogs.
Die komt net tot de boppenslag. Die ging weer om. En net goed weer om. Nee, oh, dan mist hij hem nog een keer. En dan gaat hij gek naar boppen. Nou, je mist hij hem toch. Kijk net, die scherpte. Ja, dat is mooi eigenlijk net. Dus de coach, oftewel Hendrik Koostra onder opslag. Ik wisselend dit seizoen. Ziet je het toch wel aardig te keertsen. Maar ik zeg, dan brengt hij hem weer te makkelijk bij Hessel Posma. Dat leer je, ja. Maar hij zo heeft weer een mooie bal, denk ik. Dan ben je al wel heel dichtbij een finale plakje. Dikke keertje erboven. Ja, op het toer van Sipma is dit al vaker opstingen. Stien nog een keer maar 4-2 achter. Maar matchpoints in. En je moet ik in deze hele finale ik al met 3-0 achter. Maar kiezen dit ik nou weer te boppen komen? Dat is de vraag. Focus is er bij Koostra. En bij Posma. Opslag. Boeten. Ja. Ja, ik denk dat dit... Dan ben ik bang. Ja. Voor de welbekende nachtkaars. Misschien dat zo eens maar een keertje erboven. Ja, dan ben ik bang dat de Witten gelijk heeft, Roelof. Nou, we hopen nog een beetje spanning. Ik ben gek op het woord remontada. Nou, Maarten Bergsma zal daar lak on hè. Het armheidje wollen en een pleertje voor de finale. De minutkeester. Bergsma. Onder opslag. Oh, wel heel veel risico. Nou, het scheelt niet zo heel volle. Ja, zo'n bal maar een keertje erboven en dan. Ja. Ja, dan. Dat is dan. Snap ik dan ik weer net. Ja. Ja. Dat zal ik zelf ook denken nou. Ja, het publiek wil er nog even niet leeuwen. Wel, het is net heel machtig. Bergsma nou dan won. Die drukmatje. Westrak voor hem. Pop op, daar zit op zijn plak. Maak het er nog een keertje van. Nog net clear. Nog net clear. Een keertje. Nog altijd 400 fjouwer, 6-2. Lult hij er nog in, de timmerman van Leusens. Johan Sipma. 1 matchpoint voor het werken. Kini, het tweede matchpoint, ik voor het werkje. Hessel Posma voorin om die keertstrichter van de middenlijne voorbij te slaan. Sipma, kind dat wel, had een goede opslag. Nou, ik wil, maar die gaat voorbij en die kind die er niet meer bij. Nee, ze gaat terug bij de finale. Maarten Bergsma, woedel jij de PC. Hessel Posma, prinsen van de tweede keer van de finale. En Pieter Leijenaar. Maar als je een debuutmatje in een finale op de PC. Koppen bij elkaar, rustig blijven. En haast, hoe zo'n 15 tot 20 minuten weer je melden van de finale. Get aan van der Bos, het is de tour van Maarten Bergsma. Wij krijgen nog een geweldige act. Waarbij ik geef jullie een introductie van jou. En wie zich vanzelf, ik zou zeggen, blijf vooral zitten
en geniet ervan. Want wat deze mensen van tevoren betocht hebben en vaardigheid, dat doe je net door. Succes! Dankjewel, dankjewel. Dames en heren, PC 2024. Jongens, hoe vielen jullie jongens? Dames en heren, u is de eer om de act te verzorgen van de PC 2024, de pre-finale act. Momenteel dat de spullen wel zijn. En dan komt het helemaal goed. Even heel kwad. Ja, Pieter Jan. Pieter Jan Leijena, je meidje, het wel spannend is. Draai je eerst een voor en Jim Litsen weer waarom komen. Uiteindelijk pak je hem wel. Best opgelucht? Ja, we draaien 0, verzwakken misschien een beetje hun ruitje wat, waar wat fout is. Nou, dat hij altijd in de partij even een minderite. Gelukkig staan we draaien naar voren en komen voor jou draaien voor. Op jou wil ik weer een paar domme foutjes. Maar op 4 we starten we sterk en loeken we eigenlijk ontlang staan. Tot goede keer. Ja, en uiteindelijk steen je hem daar terug in de finale. Mat je hem in het parcours van de Bos. Daarom horen we het nou ook heel kwad. Hoe just naar die finale? Ja, ik hoop op een mooie finale natuurlijk. Het hun lekker brandwijs en ze zullen misschien denk ik een beetje sterker keert als Krek. Tenminste, dat is meestal in de sterkparcours. Dus we zullen ze in opladen naar de finale keert. Was er wat met het versteuren van feestjes? Want ja, het gaat de hele dag natuurlijk maar hoe dat feestje van Terken en Gedannen. Nou, we hebben een keer die mensen hebben me gepakt, de koer de punten record pakken. Toen hebben we een beetje dwars zitten, maar nee, ik ben hem liever zelf natuurlijk. Succes. Dank u wel. Nou, hij komt er krek hoor in, Johan zit maar. De show begint je bij Johan. De show is voor je moeder. Maar wat is dat spannend ik ben. Van de pre-finale. Ja, ik ben wel heel dichtbij. En dan is het extra stoer om het op deze manier te volgen. Dat is ik zoer. Want je blinder staat dichtbij. En de Hendrik in Leeuwt. Ja, tuurlijk. Ik kom even draaien maar niks achter. En je weet wat je kan. En dan kom je van draaien maar niks weer rond te draaien maar draaien. En dan zit je er wel lekker in. En dan op een gegeven moment is het gewoon van waar pak de eerste die boordjes. En dan is het, dan valt het helaas. Krijg of jou krijg weer de verkeerde kant op. Helaas, wij komen er haast net meer door in, Johan. Daar kom je weer een kans, zeggen we dan, hè? Er is toch nou niks hoor. Ja, dat hebben we zo. Maar dat denk je nou nog net om. Dankjewel. We moeten even, want de muziek die knalt door de zinnen. Dankjewel. Ik hoop je toch dat het een mooi dag aan heeft. Ja, zeker. Ja, we gaan er even uit. Het is hier een show van DJ Albert, Fak en de Fijntjes. Het knalt hier terug de arena in. Daar komen we dadelijk best weer mooi rond. Maar zelfs gaan we even naar de oorzaken in Friesland. Voor het nice. En dadelijk voor de finale. Dit programma wordt mij mogelijk maken door Heima Service en Auto's, Koninklijke Damstra Installatiegroep en Kunststofkozijnenfabriek Heerenveen. Tijd voor een nieuwe outfit? Kom dan naar nieuwnieuw.com Herenmode in Dronrijp. Herenmode van bekende merken, 3 koopavonden en parkeren voor de deur. Nieuwnieuw.com, de aanbieder van herenmode. Dat ene onvergetelijke sieraad. U vindt het vast bij Juwelier Kramer. De meest complete van Friesland. Aan de Voorstraat in Franeker. Kijk op juwelierkramer.nl. Ontjen! Het is sale bij nieuwnieuw.com Herenmode. 40, 50 en 60% korting op de zomercollectie. Nieuwnieuw.com, de aanbieder van herenmode. Hey, ken je hem zo? Het grootste e-bike center van Noord-Nederland. En net alleen geen naaien fietsen. Nee, maar ik in tweedehands. Opknapt.
met volledige garage. Dus best wel aan het doen zijn van best een baarlijk mooie nieuwe of tweedehands opgeknapte fiets. Mijn garage komt de e-bike Friesland in Frencher aan het James Watstrutten nummer 2. Welkom en goed dat je er bent. Want het is weer sale bij Wem Boulevard Ietsma. Met kwartings ontwat 20%. 20.000 kantenmeters, tafels, stoelen, banken, bedden en nog volle meer. Zo'n soort kwarting, daar krijg je energie van. Sale bij Wem Boulevard Ietsma in de Peen. Waarom was daar nog in? Kom maar, ja. Het is net zo dat wat de heer Albe zei, dat je cowboys met lasso's dat jilt uit Jan gaan. Ik ben versboen om Bjem en hier ook al sleen, klakt, skot van de fietsaartreun, inbeddertreun. Ik ben net van de financiële zaken van de provincie. Wat ik wil weten is dat het al tas zijn is, dat het allokeerd is en nu ga je het over €50.000. Goedemorgen. Stem op 22 november op les 15, BBB. Als wij niks doen, dan komt het net klaar. Dan giet de hele agrarische sector naar de knoppen. Nou, eerst zie ik dan. Wie is hier dat hoort tocht? Ja, dat moet je niet aan mij vragen. Je had gewoon eventjes moeten overleggen. En op inhoud, wat ik zei, dan moet ik knetteren. Dat is ook wel een beetje heel. Het is wel heel goed dat het uw soort de rekening zetten. Drokte in Snits, daar wordt alles klaarmaken voor de start van de Snitswieken. En er loopt van alles in de boeien van het Ameloon. Archeologen gaan op ziek. Goeie, dit is Friesland Joet, mooi het nieuws van woensdag 30 juli. Muziek, merken en volop gezelligheid. Snits maakt het hem op voor de Snitswieken. Vreed zet de 88e editie uit. We hebben een hartstikke goed dagprogramma, waarbij er eigenlijk elke dag wel wat te beleven valt. Met hele leuke dingen, hè? De rubberbootrace, yoga, cultuur, hartcelbraderie, volleybal, dat is nieuw dit jaar, heel erg leuk. En dan hebben we speciaal een prikkelvrije middag en op vrijdag hebben we nog het slotconcert. En net alleen ging de binnenstad weer druk werken. Ik op het starteiland binnen de taarriedingen in volle gang voor de zielwedstrijden op de Snitsermar. Aanmeldingen die zijn fors binnengestroomd dit jaar. Ja, en dat vraagt natuurlijk ook van het hele team hier op het eiland in het gereed maken weer veel werk. De plekken voor de jollen om te stallen, de haven klaargemaakt. En hier het hele festivalterrein is ook volop in voorbereiding. Ook de horeca in Snits en op het starteiland maakt het hem klaar voor een drokke week. We zijn een heel eind. We zijn met de laatste voorbereidingen bezig. En als alles doorgaat, dan verwachten we, als alles gaat zoals het nu gaat, verwachten wij morgenavond al klaar te zijn. Het hoofddoel is natuurlijk het zeilen en alles wat er op het water gebeurt. Maar daaromheen een hapje en een drankje is voor de mensen wel heel belangrijk en ook voor het vermaak. En is dit jullie eerste keer hier in Sneek? Ja, we gaan eigenlijk heel vaak naar Friesland toe. En dan gaan we 1 keer om de 4 jaar naar Engeland. Want waar komen jullie vandaan? Rotterdam. Wat vinden jullie het leukste aan zeilen? Gewoon dat je op het water bent en dat het soms ook wild is. Dus dat je dan avontuur hebt. En die avonturen en huddewien is ik weet de organisatie ophopend en ik verwacht het. Het wordt denk ik een evenement met veel wind. Dus het zal spectaculair zeilen worden. Vanuit het Van Roender is er hier een heel festival opgetuigd. Dus ook aan de wal veel muziek en vertrouwd feest. En dat vertrouwde feest kan de week verwacht zien de binnenstad van Snits. Wij zijn bezig met het verbreden van de Sneekweek, ook om te zorgen dat we dan meer publiek kunnen bergen. En zo proberen we voor iedereen die hier naar Sneek toe komt of in Sneek woont, dat er in elk geval een programma is wat je leuk vindt. En dat je jezelf kan herkennen in de Sneekweek. Oude voorwerpenziekje en Sjen hokker soort groen het is. Een week lang om de ziekje archeologen verskaten plakken op het Ameloon. Dit om de baaien beter beschermen te kunnen. We doen archeologisch onderzoek in de dorpen Holm en Buren. En dat doen we omdat we een archeologische kaart van het eiland willen maken. En dat is een kaart waarop we aangeven waar archeologische resten verwacht worden, zeg maar.
En door dat goed op kaart te zetten kunnen we die goed beschermen. En kunnen we ook bij toekomstige nieuwbouwprojecten en plannen daar rekening mee houden, zeg maar. Jouke Take is een van de archeologen die aan het werk is op het eiland. We gaan eigenlijk op 1 punt zetten we de boor in de grond. Dan boren we best wel diep. En dan kijken we naar de verschillende lagen, die noteren we. En dan gaan we 50 meter verderop weer een boring zetten op dezelfde manier. En al die gegevens die worden aan het eind op een kaart gezet. En dan kunnen we wat zeggen over de verschillende bodems op de verschillende plekken. Ook de bewoners van het eiland mochten even zien bij het werk van de archeologen. Vroeger waren hier 4 eilandjes en later 3. En nu is het 1 eiland. En hoe dat allemaal tot stand gekomen is, dat is natuurlijk heel interessant. En dat vind ik heel mooi om dat te weten. Aan het eind van de week hopen we veel meer te weten over de verschillende bodems in en rondom de dorpen. Om eigenlijk de kaart veel gedetailleerder te kunnen maken waar we wel en niet archeologie kunnen verwachten hier. Het simmersintje, wat fietsers en je zit er lekker bij. Ja, maar dacht je dan? Dat mag we toch ik ha? Het is beter dan het rijwetter waar we een beetje hier in ieder geval. Een paar dagen na de Tour de France vindt in Sruusterveen alweer het volgende hutfietsevenement plak. De profronde. Als je 21 etappes, weet ik veel, 105 tot 180 kilometer in de benen hebt en dan 2 dagen rust en dan hier weer staat. Ja, ik vond het bizar. Hoe mooi is het dat de Tourhelden hier zo dichtbij zijn? Ja, dat is fantastisch. Ja, heel mooi. Ja, leuk. Heel mooi. Ja, we hier in Sruusterveen dus. En ik moet zeggen, het is graden, we al sponsoren, dus voor dan meer. Dat probleem net. Er staan een tal grote naam onder start. Een van hen is de Italiaan Jonathan Milan. Hij is de winnaar van de gele trui in de Tour de France. I'm really happy to be here. Nice to do some underneath races after the Tour. Een oren toertopper is Timon Aresman. Een paar dagen geleden won hij nog zijn tweede etappe in de Tour. Nu viert hij zijn volgende succes. Hij wint de profronde van Sruusterveen. Het is vooral hartstikke leuk om de Nederlandse fans te zien en wat mijn etappe-overwinningen teweeg hebben gebracht. Dus ja, ik vind het hartstikke leuk om hier te zijn en het enthousiasme van alle mensen te zien. Timon Aresman! Het scootje van de Jouwer, maar skipper Rinus de Jong, had zijn tweede duivelwinning pakt dit SKS-kampioenschap. Dat baadde op het wetter van Ter Henne. De eerste start van de wedstrijd wie al geheel valsk. Bij de tweede start keert Hyundai mis. Het scootje van Huzum kan met meerdere orenscootjes in onervaring. Daarbij reiken meerdere mensen verwoenen. Er zitten scootjes op elkaar. Oh. Gele vlag jaren erop. Dat betekent dat het een gewonde is. Een gele vlag is een gewonde. Oei. 3 scootjes verlierten het wedstrijdwetter. Huzum, Snits en klassementsleider Jenne Wout. Hoe het krijgt komt met de punten van de uitvallenskippen is nog net bekend. Is Uzum. Wat is er mooi onder PC? Alles. Ja. Dat je hem ooit voor het laatst mooi doet. Oh, mijn huid doet voor het laatst mooi. Ik vind het gewoon prachtig. Traditie, de gezelligheid. Hartstikke mooi. En het is wel gewoon een hele leuke dag. Is het nog een beetje spannend, hè? Nou, ik let net heel goed op. Ik ben een grote liefhebber natuurlijk en vrijwilliger. Hè? Krijg je nog een mooie pet van die? Nou, joh, hebben we nog een mooie pet, hoor. Mijn maat. Hier, die had de hele holle. En nou was de zinneklep. Ja. Nou, ik zie dat je hele leuke zonneklepjes hebt. En die wilt u graag hebben? Nou, heel graag, Lennart, natuurlijk. Ik moet zo'n ding hebben van mijn man. Nou, ik wil graag een klep. Want mijn vriendin die heeft mijn petje. Meer van deze video's binnen te zien op de website, in de app en op de socials. Dit wie Friesland Joet. Ik wens je jou een noffelijke joen. Waarom was daar nog in? Kom maar, ja. Het is net zo dat wat de heer Albe zei, dat je cowboys, maar lasso's, dat jilt uit Jan gaan. Ik ben vast om BM en hier ook sleen, klakt, skot van de fietsautoren, in wetteren. Ik ben net van de financiële zaken van de provincie. Wat ik wil weet is dat het ontas zijn is, dat het allokeerd is en nu ga je over €50.000. Goedemorgen.
les 15, BBB. Als wij niks doen, dan komt het net creëren. Dan giet de hele agrarische sector naar de knoppen. Nou, eerst zie ik dan. Wie is hier dat ooit tocht? Ja, dat moet je niet aan mij vragen. Je had gewoon eventjes moeten overleggen. En op inhoud, wat ik zei, dan moet ik knetteren. Dat is ook wel een beetje heel. Het is wel heel goed dat er uw soort de rekening zetten. Oh, wat een klapper. Oh. De Silver Nijsbaan. Op alle wedstrijddagen van het SKS-kampioenschap komen wij met de Omroep Friesland Scootje podcast. En de meesten die zeggen nou al, oh, wat een klapper. Dat ene onvergetelijke sieraad. U vindt het vast bij Juwelier Kramer. De meest complete van Friesland. Aan de Voorstraat in Franeker. Kijk op juwelierkramer.nl. Ontjen! Kom ek naar Itzenga Meubelen in Oosterwierum. Een van Frieslands grootste meubelzaken. Daar vind je de mooiste meubels en sleepkamers. Itzenga staat voor jong, trendy en klassiek. Mathieu klasse meubels ha, ga dan naar Itzenga. Ah, goeie. Op het wetter ben ik gek op wien. En Rijn, doch maar net zo volle. We beginnen geheipen! Nu zit ik lekker warm en droog. Terug Kunststof Casino van KKFA op het Jereveen. Verdikke me, dat hier ik wel wat minder kind. Kunststof Casino van KKFH. Een Fries product. Dat is wel sanoffelijk. Je krijgt gratis horn onder mij 31 augustus bij ons van Casino. Mathieu klasse meubels ha, ga dan naar Itzenga. Itzengameubelen.nl. Hey, ken je hem al? Het grootste e-bike center van Noord-Nederland. En net alleen een hinaaien fietsen. Nee, maar ik in tweedehands opknapt. Mijn volledige garage. Dus best wel aan het doen zijn van juist een baarlijk mooie naaien of tweedehands opgeknapte fiets. Mijn garage komt de e-bike Friesland in Frencher aan het James Wattstraat nummer 2. Dit programma wordt mij mogelijk maken door Heima Service en Auto's, Koninklijke Damstra Installatiegroep en Kunststofkozijnenfabriek Heerenveen. We zijn hier in afwachting van de finale van de 172e PC. En je hebt het hier al, het is een gigantisch kabaal. DJ All the Fuck en de Punches, die hebben hier een werveljende show. En de steermeesten te swingen. Oren denken misschien, wat is hier aan de hand? Wat doen we hier? Nou, bij de PC hebben ze toch, we willen er eens even in knallen. Maar wat leuks, maar een mooie pauze-act. Maar vanzelfs zijn wij in afwachting van die finale tussen het tour van Gert-Anne van der Bos en dat van Martin Bergsma. Maar we joggen even hoe dat hier op het veld gaat. En dan wil ik even sfeerprioen in dat koepeltentje hier rechts. Hoe ze het daar beleven, dit feest. Ja, en ik sta hier nou achter de voorzitter van de PC, It's Hellinga. Hij heeft de swing er nog net helemaal in. De vrouw hierachter die weer wel voorzichtig aan het mooi swingen. En de commissaris van de koning, Arno Brok, die is ook een beetje ongeniet. Meneer Brok, joh, sta je wel een beetje te swingen, hè? Ja, een beetje. Wat vind je ervan? Ja, de dag zelfs vind ik geweldig. Oh, ja. Dit net? Ja, dit is echt wel aardig. Nee, maar we komen voor de sport zelfs. En het is een prachtige dag. Maar het is leuk, want op deze wijze is voor niet wat. Dus mooie dag. Ja, het is even wat oors, want dit hebben we nog net mooi maken op de PC. Nee, dat is echt wel eens een keer goed, toch? Ja. Ik zal even de voorzitter vreten, It's Hellinga. Hoe kwam je hem hierbij om dit te doen?
Nou, eigenlijk is dat een plan van onze huismaster, dus dat is best even bij de verkeerde. Maar ja, we hebben de hele dag zitten, gespannen, keersen te zien, dus dan moeten we even in beweging. En we hebben meestal echt verlet van, dus nou ja. Ja, maar ik zie je net echt mooi swingen nog. Nee, maar ja, goed, wij denken alweer vooruit naar de volgende partij, wat er al nog gebeuren. Maar wij zitten een beetje oors in de wedstrijd. Het wordt grif een spannende finale, maar we hebben al hele mooie partijen in Hoornik, hè? Ja, we hebben bloedstal de hele finale showen en ja, dit is het scenario eigenlijk wel bizar, hè, hoe dit nou rent. En misschien ook wel mijn finalisten die we van tevoren net tocht in. Hè, dus wat dat betreft, maar dat is Geertsen, dat is de PC en hartstikke mooi zo. De act is voorbij. We maaien ze op, hè, voor de finale. We maaien ze op, ja. Dat wordt nog een hele mooie neer. Ja. Dankjewel, It's Hellinga. Wat de voorzitter van de PC-site. We maaien ze op voor de finale. Het is weer een swingend geheel hier in de PC-koepel. Dat aanst de bal er aangiet en de nieuwe koning bekend wordt. Maar dat moet eerst nog volledig omkeerd worden. En ik herinner nog even naar DJ Aldefok. DJ Aldefok. Hey. Hoe weer het om dit te doen? Ah, dit wie geweldig. Ja? Dit wie geweldig. Wat een fantastisch publiek en wat een feest. Ja? Ja, dit wie te mooi. Ja, ze bindt je net zo wend, hè? Nee, dus wij dachten, we moeten iets unieks doen. We moeten iets oors als oors doen. En dan de verbintenis tussen het akoestische deel en de DJ. Ja, dat is wat oud-vreemdige muziek van de trompetten, zeg maar. Ja, juist. De schelle klanken die je normaal altijd klinken natuurlijk door het tjoekeloon heen. En de dikke beats van DJ Aldefok. Tje, daarom. En dat dachten wij dat met een unieke combinatie wezen. Ja, geweldig. Het swingde gigantisch, dankjewel. En nou ja, we rennen even uit het veld. We zullen even hoe het er vast zit. De eerste keertjes binnen helemaal nog net. Dus we zullen even hoe het verder gaat. Het korps staat al klaar. We hebben aanst zelfs het Fries volkslied. Dan stellen de petoeren haren op. En oh ja, en de speciale shirts, ja. Dat is voor 80 jaar vrijheid. Want het is natuurlijk 80 jaar lien dat de Tweede Wereldoorlog voorbij wie. En er zijn speciale shirts voor ontworpen. Hoe is dat? Dit ziet er heel mooi uit. Ja, wat dat? Ja. Ik wist, dit bij de ladinginstelling van mij, ik weet al wel vergeten. Ja, oranje-wit, van mij hun wit-oranje van mij. Draai die eens om. Ja, doe hier ze nog geen sponsoren. Die staan er nou dan wel al hierop, hè? Ja, dit wordt onpasselijk. Ja. Maar viel het oors? Ja, misschien een beetje oorstof, maar verder is hetzelfde. Nee, maakt het net uit? Nee. Nou ja, het ik wel wat, toch? Ja, zeker. Ja, wel leuk dan. Ja. Nou, dankjewel. Dit is, het shirt dat aast in keerst wordt vanwege die 80 jaar vrijheid. Daar woe de PC ik wat met waan. Er is een heroïsch verhaal hoe een parcours dat je tijdens de oorlog, tijdens de bezetting in oranje shirts het veld opkwam. Dat koel eigenlijk net, want oranje weer verbeen. En daar refereert dit eigenlijk ik een beetje aan. Maar waar het uiteindelijk om gaat, dat het om gaat, is wat aanst hier bij dat koepeltje op het podium komt te staan. Wordt het parcours van Matten Bergsma of dat van, dan ben ik ben de hele triek. Of dat van Gert-Anne van der Bos. Hoe koe ik ze vergeten. Waar worden de kampioenen van de PC hier op 30 juli 2024? Wij wachten daar. Ze roegelen alweer binnen zich, alweer in die shirts die speciaal voor deze gelegenheid makken binnen. En Roelof en Johan die zullen u dadelijk heel dol bijpraten.
Ja, welkom bij Waarom. Je hebt hier uit de Keertse Pieter-Jan Leijenaar. Mooi een oorshirt. Dan had je wend binnen. Daar zit gewoon wij een orensponsor op. Maar nou zit er 80 hier vrijheid op. Je hebt allemaal krijgen in hoe het feit dat wij in 1944 natuurlijk als Friesland zijnde bevrijd binnen. Van de pad door de Canadezen. Daarom spelen ze er nou in deze mooie shirts. Johan van der Meulen, co-commentator. Wat vies je van die shirts? Vies ze mooi? Oh, ik heb al twijfel. Dat is dus een nee. Ja. Ik is er net ook zien bij in dat geval. Nee. Nee. En volgens mij is de oerkleur is oranje-wit. Ja. Dus dan... Ja, die hebben we nog net zoen. Nee. Op het Tour van der Bos is nog net op het veld Kaam. Ik zie ze. En dat is een beetje hun eigen kleur, dus ja. Ja. Dus ja. Maar ze niet zin aan? Het is wel iets een voordeel. Oh. Ja, zo is het als een voordeel. Mentaal? Ja, nee, weet ik niet. Nee. Oh. Ja. Het is wel even wennen. Ja, binnen de shirts en sponsors er trouwens nog achter op het shirt. Maar ik vind het wel mooi. Ik vind het een mooi gebaar van de PC. Meneer de Haan. Omtikken onder Jan. Ja, we wachten op het tweede Tour. De Tour van der Bos tegen Triemstra en Erwin Schielstraat. Dat had net op het veld zit. Ik weet net correct waarom. We zullen laatst naar het Fries Volkslied. Dan nog een liedse warming-up. En dan waren we los bij de finale van 172e PC. Maar een potentieel leuke, spannende, kwalitatief hege finale. Nou, het kan alle potentieel, hè? Nee, het kan, ja. Het kan alle kanten op. Ja, maar daar hebben we die net verdiend, Johan van der Meulen. Het heeft alles in om een hele mooie finale. En waar is Dij de favoriet? Ja, ik zet me hier het wel op Van der Bos. Ik hoop dat ze nou die mijlpaal bereikt hebben. Dat gaat aan een niveau hellen wat hij in het begin van de dag wel hier. Ja. Nou, dan zorg ik dat nog steeds wel goed komt. Alleen nog, ja, respect, Martens Bersma, Hessel en Pieter Jan, dat is ook een parcours wat degelijk is. Pieter Jan die zal de bal niet wel al die wat op Erwin gooien, ben ik bang. Dan kijk hoe pakt dat uit in die finale. Hier zien we Van der Bos. Maar het volslijne oranje shirts. En door is dus wit-oranje. Wit, maar een beetje oranje. Door is oranje, maar een beetje wit. Ze zitten, hoor ik wat de shirts van de Bos van. Hey. Marijke van der Woud, of Marijke van der Woud, die familie van Dirk-Jan van der Woud. Marijke Groenewoud zit in beeld. Keert, daar zit ik toch al aardig lang te zien. Liefhebber, vorig jaar weer er ik bij. Peter Easter, zelfs. Nou, zo zit ik Gibber Kleersten en we zijn er al je kleer voor. Ik ga tekenen net, John. Ja, daar komt hij. Ja. Klein detail. De GOAT. Dat is wat de GOAT budget, hè? Greatest of all time. Ja. Zo nemen ze met Messi bij Gleeks. Ja. Michael Jordan. Roger Federer. Dat rijtje staat tegen Triemstra. Ja. Bescheiden. Lezers, mooi in de we zullen kijken van Jan Hoogstraat draaien in Melbourne bij Sissi Skrap. En dus is dat even. De laatste. De laatste van deze man, Gert Van der Bos. Laatste keer Fries Volkslied. Het is dan mooi als je de laatste keer op een C-keertje dat je dan ik nog in de finale stemaaien op het veld. Ja. De lach van oor tot oor. Helemaal in stijl afsluiten, ja, dat ken ik nog. Dan, mooi zoon Marten Bergsma en zijn heid, zijn naarscoort, skizochter Johnny Bergsma.
Zullen waarschijnlijk de finale net leiden. Nee. Kees Vreun, wederom een prachtige viering van uw mooie volkslied. Josjurgen, muziekcommissielid Jan Postgaal in naar de heer Ludvigens, dirigent, maar een prachtige stedelijk harmonieorkest. Beste mensen, verbonden PC sinds hier en daar, Jozef Rudderploot, het stedelijk harmonieorkest, onder leiding van Ludvigens. Tina. Nog een paar minuutjes, dan zitten we los met de finale van de 122e PC. We joggen de patouren van Marten Bergsma, Hessel Posma en Pieter Jan Leijenaar. Marten Bergsma is jongeren 20 hier, komt het minstens keer dat hij een keer de PC woon. Dat was een jongeren een keer mooi. Hessel Posma komt uit Weesem, is 22 hier. En dan in 2023 de finale. Pieter Jan Leijenaar is nog maar 24. Die al 4 keer mooi, kan er nooit verder. Dan de tweede omloop is dit dus nou in de finale van het eerste in zijn carrière. Ze wonnen in de eerste omloop maar 4 van jou en zij is het relatief moeilijk toch nog wat in de parcours van Steven Koster. Daarna heb je het keer de 4 weersten een makkie iets in de debutante parcours van Harmen Sudema. En in de hele finale wonnen ze van de parcours van Johan Sipma. En daarmee komen zij in de finale. Daarin nemen ze het op deze man. De beste PC-keerser aller tijden. Soen Jude tegen Triemstra. Hij wie al de beste keerser op basis van punten. Wie die PTS Faber ooit al voorbij ging. En nu is hij het klassement van de PC. Zit hij nou bobbelen tegen Triemstra. Hij keert zijn laatste PC. De man uit Sint-Japik. Hij is 42 hier. En hij keert zijn laatste PC. Gert-Arne van der Bos. Hij woon hem krijgt als teken 6 keer. Maar hij werd 3 keer koning. Teken net. Teken 1 keer. Zijn eerste. 2006. Zijn eerste. Dat die maar in Johan van der Meulen. En die Jerio. Die zit hier nu ook bij. Van de 6 keer had hij hem 2 keer met mij wonen. En dan ben hij 2 keer achterin. En daarna is hij in 2010 volgens mij. Is hij vrienden geworden. Ja. Of Jochem? Jochem. Nee, Tien is hier vrienden geworden. Dus zullen de gele ook weer zo krijgen. Bij Daniel en Getanne. Dit is de man uit Mantrum, Gert-Arne van der Bos. Zij zit hier. Dwano zit 18e PC. En wonnen dus 6 keer. En dan hebben we nog de achterinse Erwin Zielstra. De jongboy van dit parcours in elk geval. Van Tekenstra 40. Gert-Arne is 26e. Dit is de man
Uw eerste littens is Erwin Sielstra. Johan het weinig hier. Moet één keer de PC. En wie doe ik kening? En mooi dus nou weer de finale keert. En ja, daar is hij blier mooi. Shot naar bekend in het publiek. Mooi genieten. Ja, en dan ben ik benieuwd hoe deze wedstrijd verrinnen zal. Ik denk dat het Kim best spannend wordt. Ja, is toch daar bevestiging op aanwording? Ja, maar het valt er dit denk ik mooi hoe het Van der Bos in deze finale erin zit. Ja, dat hij de bal naar binnen de lijn houdt. Ja, dan denk ik dat we een hele mooie patje kennen. En dat kan die man dat ik nog wel zo lang staan loeken. Maar ze moet binnen touwen en dat hij dat weer te dwan. En teken dat zijn ding, maar teken is het fenomenaal. Voorin is hij net een bal vertrouwd. Achterin stapt hij, slaat hij zich voort. Op het boven maakt hij eigenlijk net een fout. Dus uiteindelijk, hij houdt de boel weer bij elkaar. Hij houdt de boel rustig. Ja, dat is... En Erwin maakt zijn ding wel. Ja, ik verwacht een hele mooie finale. Nou wist het parcours van Martin Bergsma. Mies kijkt zelfs al een beetje dat Erwin Sielstra is een beetje de sleutel misschien nog voor deze wedstrijd. De prooi van deze wedstrijd. Is het dan opslag zo volle mogelijk op Erwin? Ja, ik denk wel dat dat de insteek is. En wat doet Van der Bos dan? Maakt hij X is van het lijfst op Hessel? Of nee, ik denk dat Van der Bos geen opdracht ja, maakt in de finale. Die maakt gewoon lekker keertje. Ja. En die maakt zijn eigen waai vinden en die maakt de band tussen de lijn houden. En wanneer ze dan komen, als ze naar tussenin voor en naar achterin komen. Nee, ik geloof net dat ze daar een plan op maken. Hè? Het applaus van de traditionele wave door het stadion van de Chocolaan. En de eerste slag is daar van de stylist in Mantrum. Ja. En hij begint wat hij elke keer is die de omloop hiervoor maar een bal. Goh, ik zie het eigenlijk bij haar wel, want volgens mij sloeg hij een stuk of 4 of zo'n keer de eerste bal in het eerst moeten. Ja. Nou ja, nou ik. En mocht je letter iets kekelen en denken, hé, ze hebben toch altijd oren shirts aan. En waarom is het nou oranjetje en wit, oranje, wit? Nou, dat had de krijgen, maar zoals je dit al een keer op het shirt. 80 hier. Vrijheid van Friesland. En er zit vanzelf de Maple Leaf op het teken van de Canadese vlag. Dit is in. Dat ik tevens gelijk een collectors item, denk ik. Dat shirt? Ja. Zullen ze die, misschien wel het cape zetten voor de heegste bieter? Geen idee wat ze daar maar zullen. Handtekeningen erop, even capeje, toch? Ja. De eerste boppenslag noteren we van de wedstrijd en die is van Hessel Posma. Zijn tweede finale. Maar toen had je bij de eerste beating die van het shirt? Nee. Oh, dat ik ben net. Oh. Nee, maar ik ben wel benieuwd dat hij... ja. Misschien voor jou de vastsprong van de parcours van Bergsma. Opslag van Zijlstra. Achterin bij Pieter Jan Leijenaar. Die maakt er een keerts van. De tweede keerts dus wisseling van kant. Martin Bergsma pakt de eerste keer. Strak voorin bij teken. Hier rost die bal boppen. Die is weer ik voor dat, ik verharden de eerste boppenslag. Met die man voor de bevestiging dat je daar net wezen maar te joet.
Pieter Jan Leijenaar brengt de voorin bij TK. Ja, die gaat wel op. En Ja, die te ja, makkelijk. die gaat wel, ja. Die Ja, gaat zo dat pas mag bij je de nog bij. niet Nee. Nee. Net te voorzichtig. Wiesk in de fjouwer, nou fjouwer gelijk. Bergsma kan tegen net heel goed onderkomen. Maar maakt er wel een keertje van. Het is een beetje SC Belsum Ja, shirts. klopt. Ja, dat maakt wel een teken. Hetzelfde kleur oranje, ik maak het idee. VV Kolom volgens mij. En de voetbal. Ze komen misschien bij Muta wel, ja. Dus Jouke zei ik nog bij. En Jouke is ook een Belsum of zo. Boeten. Nee, Sikkel. Maar ja, dat bij de bal werd zijn hindermatten. Want ze wat wollen. In de Brenling, of het inderdaad klopt. Ja, dat gaat mij te vlug. Nou, Skoel ging het net heel beoordelen. Ik kon wel eens weten dat die Skoel gek voor zit, eerlijk zijn. Ik ben een kwietje. Hoe laat het om mij? Ik zie het zo. Dat zie ik net, nee. Nee, oké. Best op, ja. Ja. Ja, staat gelijk. Het begint in elk geval maar wat spanning. Ja, daar hoop je vanzelf op dat dat zij is. Van de wedstrijd is het mooiste om naar de Sjen. Ba pakt het eerst. Dat is van de Tour van Bergsma. Boeten van Van der Bos. Dat is het tweede. En het is weer een nij eerst. De shit op deze bal. Ik moet een keer van der Bos. Nee. Maar boltoppen van Essel Posma. Die voortvarend om de partij beginnen. Het is al een mooie dive van hem. Kan die nog de slagroom op het taart. Is van opslag hoor. Wissielstra, maar de opslag achterin. Nee, Boeten.
Met de Heitemem van Erwin Sielstra. Zorgen dat Hartenszoon hierop slaat. En een keertje van Makkert. 2 keertjes dicht bij elkaar. Alle 2 var de middenlijnen. Ja, ze kunnen alle 2 voor het eerst de PC winnen. Met die enige 12 field die hem nog net won, hè? Hessel Posma en deze Pieter Jan Leijenaar. Die heeft het goed trekken. Die komt denk ik net meer bij Hessel Posma. Nee, Git Boppen. Hendrik Jo van Teken Triemstra. Vrijen. Boppen slagen. Ja. Vol achter nog. Zo makkelijk nog, hè? Ja. Ja. Bergsma stond nog wel wat meer achterin. Nee, strak voorin. Maar dat doet heel goed oplost. Toch Pieter Leijenaar die op zijn plak zit. Zwaar dat de kist net voorbij is. Dus komen zij op een 6. 6-12 voorsprong. Bergsma, mooie opslag. Brengt hem achterin bij Sielstra. Kit rocht in de bal. Maar die Kit moet bij rond. Komt hij de goed onder Posma? Ja, dat komt hij. En op een hele fraaie wijze kunnen we wel concluderen dat de beginfase van deze partij duidelijk is voor de ploeg van Bergsma. Maar een hele goede Hessel Posma, maar 12 poppenslagen al. En deze goede retourslag. Er is nog geen man op boord, maar dan moet ze het komende boordje moet ze eigenlijk wel pakken. Want, Ja, het jezelf 2 keer boeten slaan van de Bos 2 en Sielstra 2. En dan denk ik nog 12 opslagen even van ja. En zo'n Posma. Ja, dan gaat het natuurlijk rap. Dan ga je al oorlog eerst wat. Dus ik heb het lekker van Martin Bergsma. Strak voorin, ik. Sielstra kan er met die goal toe, Jer. Heel mooi ding. Posma is er rabij. En zwaar gevaar. Een kids. Ja, daar gaat hij weer. Hij is echt net een bal vertrouwd. Zo nou, ik maar ze harde maar eens mee op. Maar ja, maar Smikkel hem inslaan kunnen. Ja, maar uiteindelijk wat kiep je ervoor, want ja, de bal met bot tussen de touwen. En dan kun je elke bal die je krijgt wel boven slaan, maar het resultaat is nog 0. Ja, ik zou als ik Leijenaar weer nou op zie die bal achterin te krijgen. Maar ja, dat is niet goed. Hij verdedigt een dikke keert. Zijn
600 meter van de Boppeline. Komt voor in strak bij Hessel Posma. Rekkert die bal. Perfect. En die zwart het. Van het Wageliek. Ja, dat Van Isen dat onthoudt daar. Ja. Hessel zit geweldig te keertsen. Ja. En man zit überhaupt goed te keertsen. Jou weinig wordt. Elke bal moet hem keert worden. En de cadeautjes die ze krijgen, die pakken ze natuurlijk maar lief uit. Nee, er is heel een skepje bij, maar van de kant van de Bos. Zo. Nou, dit is de machine van de Bos. Een zitbaltje eens een keer, zo ik wel lekker wijzen. Nou, die slag het net in, want die komt er weer aardig uit. Het is wel een aardige dikke keerts. Oh nee, is net. Ja, klopt. Keerts moet voorbij. Ja, de leading in het eerst. Dat had ze eigenlijk nog net van elkaar kregen. Maar een fjouwer. De man door het ook goed, ja, Hessel en Pieter Jan. Alle ballen die dan binnen touwen binnen, daar wordt dan met een goede keert van maken. Zedwaarde komt van de Bos net echt in zijn spul. Hoofdsponsor PC 2024. Friesland bedankt. Twee redelijk dikke keertsen. De eerste een stikje voorbij de middenlijn, de horen bij de bopperslag. Maar eerst dus die eerste. Nou, deze er toch al aardige kansen weer van het toer van Bergsma. Om op een zijs te komen. Maar goed, om Gooiswit vooral tegen Triemstra onthoudt daar worden hier mooi. Dus dit zien we toe op in het wachter. Bal voorin bij Teken. Die rekken het geweldig. En dus wordt het spannend, denk ik weer. Die wollenbal hier wel kent, denk ik. Ja, dat weet hij zelf ik. Dus jouw klik. Een zeldzame misser, je hoort van hem. Ja, de eerste die kweer slaat. In deze finale dan. Bergsma. Ah, ja. Hij zit wel aardig te slaan. Zit bal. En de Fjouwe Sois. Zo. Ik zal draaien erin. Kiezen al op de trein eerst komen op het toer van Bergsma. Ja, dat ging nog net. Dat luidt nog een keertje. Maar de kans mee naar boven zelfs. Matten Bergsma, die woont in Tatoes Njoentje. De finale, mooi Rinse Pieter Hiemstra en Hans Wassenaar. Hans Wassenaar wat toe de kening. En zo dus nou, Saiji Letter, weer de PC winnen kunnen. Speculeren over de kenning door Letter. En als ze dit punt pakken, dan is dat de helft. Ja. Ja, en die is boeten. Oei. Ja. Nou, maar er meer is in je skepje bij, want ja,
Ja, het is net zo dat Skinnertraaien achter het dat het kansloos is. Nee, maar het wordt wel steeds moeilijker vanzelf. En die man die kan nou nog meer vrije keertje. Ja, dit is een lekker begin, is. Ja. Ja, hij is Reiner Triepstra die... Zit erbij ook al een beetje hingen misschien. Ja, soms er dan uitkeerst het hechtepunt wie misschien wel die hele finale. Omdat je dan dat PC-klassement van Teken veilig stelt hebben. Maar dat lag er net om Teken. Want Teken is geen bal verzeld. Die slaat elke bal voort. Ja. Die zit fenomenaal de keertje in. Ja. Alleen nog steeds in de finale, ik kan altijd. Ja. Nou werd waar bal een boek. Ja, dan kun je nog zo'n volle bal voortslaan. Maar ja, vierde boedenslag al van de Bos. Hele finale naam Sielstraat ik even hoer. Stelt hij het voor dan? Ja, die had eigenlijk ook net helemaal goed lekker in de dag zitten. Dus die had ook net het vertrouwen om te zeggen van nou dat... Dan mag je maar hopen op de kwaliteiten van de Bos die dat vanzelfs wel in. Maar hier gaat hier richting de boven en dan komt Teken. Hier ik meer van verwachten denk ik. Nee, dan moet ik even niet naar opstingen en dan dus zeggen van nou jongens, bliksem, er moet wat gebeuren. Misschien de coach wel? Ja, het is wat timide. Het is... Die bad hebben we om. En dat is ik. Misschien dat er nou wat limmer in komt. Soms aan momentje kunnen wijzigen dat je even pak ik. Hier is nog steeds je laatste finale. Knokken voor elk punt. Ja, maar dat is Andrik. Sielstra. Ja, Posma is echt de grutte man om nou aan maar 4 poppenslagen. Sielstra. Ja. Aan deze kant uitgaan en dan wordt het een hele insider finale. Dan hebben we gauw thuis. Ja. Het publiek gaat het in de gaten, ja. Het is een soft onhoud daar, vooral als ze op jouw de eerste komen. Want dan lukt er eigenlijk niet meer in. Emotie jongen, Jerk op de tribune. Ja, daar mag meer emotie in. Geerts, per meter van de middenlijn, Bergsma. Oh, ik heel knap, Jer. Ja. Het is kansloos om nou daar. Het eerste is wie nog 6 klikt en dan weer het 6-2, 6-4 en nou West 6-2. Het is 2 vingers in de noos. Ja, en die man weinig missers. Alles is ervoor. Op 10 een bal boven slaan. Jongen. Hè, hoe is dit bal? Ja, dan begin ik toch maar even, Johan. Martin Bergsma, Hessel Posma of Pieter-Jan Leijenaar. Hast toch wel een vakker voor een eventuele kening. Ik vind dat ik er dat we nou wel beginnen maar. Is dat ook net? Of jou eerst? Ja.
Het feit dat je net gauw een antwoord juist zou toch wat dat het net 100% uitmaken zaak is. Nou, nee, ja. Ik twijfel je maar niet mooi. Ja, ik vind Martin geweldig opslaan. Maar ik vind Pieter Jan de hele dag goed keertje op en uit. Dus ja, dat is... En Hessel Postma had al... Ja, die zit ik er wel dat keertje doet. Vies boppenslagen, leuk. Oké, zo 4 eerste komen maar de keusmatch. Deal? Was toch even nee, denken? Ik ken nog even. Is er al niet? Oh. Nee, want ja, je moet eigenlijk naar mij in commissie zitten. Ja. En dat ben natuurlijk vaak oud winnaars. Nou, even voor de mensen die dat net weten, de koning wordt altijd na de wedstrijd bepaald. Hoe gebeurt dat? Dat ben, volgens mij is dat binnen het oud keertjes of oud winnaars. En die een opslager voorin en achterin zijn. En volgens mij maakt die het een periode dwan. En die maakt dan uiteindelijk een punt niet aan. En die punten weer optelt. Ja, daar komt een getal uit en dat is uiteindelijk ook een koning. Ja, en geen weet eigenlijk wat in die commissie zitten? Nee, behalve de... Leyenaar. Ja, die krijgt vleugels nog. Ja, ik denk het gaat me gebeuren, Joet. Hij is heel aan die kant op. Heel inzichtig, gewoon nou daar. Kind van het Bos daar. Wat oh, verdorie. Nou, waar wit. Dit is dan misschien het begin. Het is zijn eerste zitbal van de finale. Wat is er meer dan Twageliek? Nee. Maar nogmaals, dat ben natuurlijk de kwaliteiten van die man. Want die zorgt dat hij net scoren kan. Ze lezen een keertje. Dus Van der Bos, Salita Van der Bos echt net in de partij komen. Nee. Het is nou aan en dat begin er maar vanuit als een keer te lezen. Ja, dat is een beziekje. Matsen Bos slag natuurlijk. Dat slagen ze dus nou ik. Zo'n pas, maar dat is heel goed, hè? Nou, daar zit hij weer. Nou, daar zit hij met de bal van ja, goh, mooi winnen. Ja, met Erwin Zielstra weer nemen. Ja, en op papier is dat natuurlijk een mooiere bal als die van der Bos. Ja. Dus die heeft natuurlijk hebben. Ja, dat zullen de tactiek ik rest ha van de Bos van de opslag ook krijgen. Ja, als hij de geu te pakken heeft, dan, dan kan hij extra de hele bakkerij opslaan dat hij het vertrouwen heeft. Die gaat weer. Ja, Fjouwer 2. Met 1 keer eerder hier ze een vastsprong in het eerste van Fjouwer 2. Zielstra voorin bij Hessel. Bos, maar hop. Hij tikt dan maar eens in voor. Vier bopslagen al van Hessel Bosma. En Fjouwer Gliek. En de kids. Lisse wil kansen om nou voor het eerst op een 6 fjouwer te komen. En dan Lisse ik wil kansen om voor het eerst een eerste te pakken. Dat mag dan nou ook wel gebeuren. Zo is een stadig ons van de toer van der Bos. 2 keer zijn richter van de middenlijn, alle waren wat voor. Daar gaat Marten Bergsma nou ik bij in de buurt staan. En dit is dan man wat die bal daarnaast voorbij is. Beziekje te slaan.
Erwin Sielstra had het nog net. Dit is de finale. Tegen Triemstra, wel aardig. Ik vrees me af die bal die daar wel komen gaat. Leijenaar, maar opslag. Weer achterin bij Sielstra. Die gaat goed. Poppen. Ja. Nee, die gaat boven. Ik denk dat hij boven komt. Zie jou hem kweer? Zie jou hem kweer? Ja, zie jou hem kweer. Van der Bos is er helemaal niet eens. Nee, dat is eigenlijk het puntje wat hij eigenlijk wel hebben moest. En ik vrees me. Oh ja, op die boekeniek hier. Bal gaat naar de rechterkant en een mat links of rechts van de kweerline, kweerpeelwijze, die rechterpeelderde. Ja, hij is wel resoluut. Maar op basis hiervan ken ik het net zien, Dovo. Nee, ik denk dat. Ja, Bergsma, van 4 weerst. Nee. Oh, vlieg het op. Huh? Ja, volgens mij, hè? Volgens mij weer voor. Nee, nee. Zie je vliegen erin. Oh, is hij erin? Komt de relling, komt de relling. Oh. Ja, het publiek heeft hem niet eens. Interessant. Nog een keer, Jen. Nog een keer, Jen. Ja, zien. Ja, goed zoen, jongen, voor hem. Ja. Goed zoen. Nou ja, dat is een gelukje. Nou ja, en die krijgt, ziet het misschien Chin en dan nou misschien mooi. Heeft het wel, koor het op. Zullen we het helemaal ophouden dan? Zij is gelijk. Belangrijke slag voor zelfs. Als nou 4 eerste wordt, dan is het echt een metalen knak. Oh, bij strak voor hier. Oh, Bergsma. Slaagt het ervoor. Dat zie je parcours misschien de 4 eerste voorkomt. En nou doen ze er echt niet. Dat zie je op je Leyenaar. En Postma ziet het beperking even op. Ja. Knapje, hè? Die kijkt al een goede zitbal terug in de punten net. Ja, dit is geweldig. Nou, bijna een goede zitbal van Martin Bergsma. Oh, hoeveel? Ja. Mooi, jongen van der Meulen. 4 eersten. Wie wordt de koning? Martin Bergsma. Ik geef maar niet mooi. Ik op basis van dit laatste eerst. Nee, maar hij valt er heel door prima op. En hij is best wel bepaald op een bepaalde punt. Dus ja, de bolle motor. Dus ja, ik zoek me heel zet op man. Ik geef het aan Van der Bos. Nou ja, als die man dat dan winnen dan kan het ook zo steken komen. Nee, oké, maar ja. Dat zou wel een fantastische comeback zijn natuurlijk nou. En dan maar het vooral van de opslag van der Bos komen. Dan mag er nog heel wat zitbal komen. Dus zo'n scenario had ik nog in gedacht. Ik ben er bang voor dat het als een nachtkaartje uitgaat deze finale. Dat het een mooie keersdag is. Mooi, ja, dit jou die man naar dit hangen. Het waren omlopen een mooie partijtje tussen het favoriete parcours Menno van Swieten, Rick Minnesmaatje en Steenstra. Steenstra moet zelfs strijker op Riegen, de PC. Koeren-koordeel zette ik. Het is 4 voor is. Het is steeds een koeren-koordeel zetten. 3 keer achter elkaar video Kening West. En dan zoer dan voor de 4e keer dat wam. Dat had wie nog nooit iemand slagen. Nou, het slag hem dit hier ik net. Hij werd in de tweede omloop iets keer getrokken op toer van der Bos. En Triemstra pakte dus het nummer 1 plak in het eeuwige PC-klassement. Was dit nou wol, maar ze 4 eersten achter. En dit is wel eens zien. Oh, best maar kijk naar onder komen. Dus rolt de bal nog een beetje terug. Het toer van Paul Dijkstra zal wel balen. Die zullen wel denken van ja, dit hingen wij net minder dingen. Nee. Nee, ja. De hele finalist. Ja. Die er uiteindelijk ook nog bij 4 League in het toer van der Bos. Maar natuurlijk het balen werden van teken, want het is wel op een PC is hij altijd goed, maar hij ziet echt wel goed. Ja. En dat hij zag goed binnen, wat mij dan nog meer dan om.
Het tweede deel van deze hele finale, of van deze finale, had hij eigenlijk net volle bal kregen. Nee. Schoot om hem in, hè? Logisch ik natuurlijk. En Boetenik alweer. Ja, Twakkelik. 3 slagen verwijderen van de winst op deze 122e PC. Net, hij net. Hij is nog heel veel meer slagen verwijderen. Het is de 5e waage van juli. De PC van de Bieke ben zelfs wel live. Dan vanuit Wommels, maar de Freulen. Ik ben vanaf 12 uur live te volgen op Omroep Friesland, omroepfriesland.nl en via uw app. En vanaf morgen stier ik al op de radio. En ik via uw live blog op uw website. Hier de punten nog weer van Van der Bos. En ik de vooral is PC is eind augustus te zien en te volgen bij u op televisie, radio en internet. Nou pakt dan in ieder geval in eerst. Zit het wat minder lelijk. Ik boeten. Ik boeten. Oh, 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 oh. Nou, in deze vijfde, dat is zo. 5e boetslag van Gert-Anne van der Bos. Maar ik Zielstra hier er al 3, dus ja, dat is 8. Daar pakt ze het in dat geval net op, want hij is dan maar in zit wel zijn oerhoorn deze partij. Hij maakt nou echt opstaan, of is het echt te let. Hij brengt hem weer uit, Hessel Postma. Ja. Hij houdt hem stoïcijns onder plan. Meestal krijg je de Van Isten net de kennisprijs, maar hij zit wel in die finale verrekt. Hij doet alles goed. Zeker. Dan Koning wil je een hele dag rollen, hè? Ja. Ja, maar had hij de rest van de omloop minkeert? Nee, hij zit fantastisch goed keert, maar dat hield ik van die oren man. Maar goed, hij krijgt hem net, dat is vaak zo nou eenmaal. Het lot van degene die voorin zit, had vaak net 2 taken. Er is Zielstra. Skin 4 eerst en achter Fjouwen gelijk. Strak voorin, wel knap, maar komt er heel mooi uit van Leijenaar. Ja, knap ding hier. Poe, poe, poe. Beste keert nog. Er zult toch zeker een les van zijn schouders komen, want hij wie al een grut talent in de jeugd. Is een hij misschien wel een beetje stokt. Had nou voor het eerst echt een toptoer te pakken, denk ik. Ja. En dan is het toch lekker dat als je die goede maten hebben, dat je dan de finale helly en misschien 4 weersten voorstaan. Nou ja, dan kun je later altijd zeggen van tekens dit bovenaan in het PC-klassement, maar als je laatst de finale heb je er misschien 4 weersten afveeg. Ja, dat zijn wel feitjes die zoek ik net viert. Is wel een leuk feitje, ja. Itian Leijenaar. Goed achter. Ja, die is net boven, hè? Die wordt op vlak komt er weer om. Oh, Stasio! Trek, jongen. Die is heel duur. Nou ja, ze mien je voor ik alweer aan het duurhoek zitten. Ja, hij verliest het net met deze bal vanzelf. Nee. Maar ja. Krek net, hè? Oh. Ja, hij zit op het dier. De eerste matchpoint is daar. We zijn er van tevoren nog. Het kan een leuke finale worden, een spannende finale, een kwalitatief goede finale. Nou. Maar ze boeken hier te volle boetenslagen van Erwin Zielstra en Van der Bos. Maar ja. En ik maar goed keertje van het parcours van Bergsma. Dat wil ik zeggen. Bergsma maar een fabuleuze opslag onthoudt in deze finale. Leijenaar doet eigenlijk alles goed en Postma had geen bal min rekken. Nee, dus ze dringen het al. Het is Sebastian. Opzij. Op Wijgen. Bij de winst.
De 122ste PC. Marten Bergsma voert hem al 1 keer jeder. Komt voorin. En dan maakt het tot een stilo. Bergsma slaagt ervoor dat zijn parcours wint. Het doet het weer mooi. Hessel Postma en Pia Leijenaar. Die van eerst de PC winnen. Skinnen 4 eerste. En zij winnen Roem Leesal in de finale. Hessel. Hessel, van Hertel ook wezen. Die eerste PC-overwinning. En dan Hessel op zo'n wieze winnen met sapvolle oermacht. Hoe is dat? Het is net gewoon. Oh, dit is echt ongelooflijk. Oh jee. Ja, ongelooflijk is je haast foutloos in die finale. En Je wint foutloos. dit is ongelooflijk. Dit is echt ongelooflijk. Ja, Martens zit als een vast op te staan hier. En dan win je 4-0 van Bos. Dit is ongelooflijk. Net normaal. Net normaal. Ja. Door ik Hessel, door hast ik leus zij zo'n bal gewoon boppenslijn. Ja, inderdaad. Het wie gewoon een keer bij Bos en dan op Erwin scoren. Nou, en dat slagen zo goed. Dit is ongelooflijk. Ja, ik heb punten voor. Net normaal. Echt net normaal. Je winnen echt nog eens van degene die het in de hele finale het puntenrecord oernaam had van de meest succesvolle PC-keertser alle tijden. Jou dat het nog meer los? Ja, tuurlijk. Ja, je hebt ongelooflijk respect voor die man die dat helle heeft. Maar we staan in die finale om te winnen. Nou ja, en misschien is er maar gemakzucht in die finale. Ja, ik weet het net. Maar dit is ongelooflijk. Dit is echt ongelooflijk. Hij heeft een knikkerakken. Net normaal. Echt net normaal. Oh, jeetje. Hast je ooit zo goed keert? Als in die finale? Nee, geen idee. Nee. Dit is echt het heetste wat ik ooit heb hellen. Dit ben ik in het net. Dit is echt ongelooflijk. Die eerste PC-winning heeft. Ja, net normaal. Ja, je zit zit je direct in de finale, maar ja, dan ben je kansloos. Nou, dan ga je er iets over zien. Ah, dit is ongelooflijk. Echt net normaal. Nee, wordt van de Dij Hessel ongelooflijk. Van Hertel ook wezen. Ja, hartstikke bedankt. Nou, go on. Jeetje. Jeetje. Echt niet normaal. Jo. Ja, en dat een ongelooflijk bliere Hessel Postma interviewt we terug collega Andor. Ziet hier, en dat mag ik echt wel zeggen, een desillusioneerde Teke Triemstra bij zijn coach Teke. Wat gebeurde hier in hemelsnaam? Nou ja, de eerste is op zo'n gelijk, valt uw kant net op. En die man die keert ze echt vliegend. En daar lukt alles bij. Hessel die slaat van hem al. Marten net in je boeten, denk ik, die sloeg geweldig op. Ze lezen bij Marten nooit stil het wist, maar het zegt hier ik net geweldig. Dus kregen er geen vat op. Dus op en nu aan beide kanten die man beter. En dan krijg je zo'n finale. Waar het het mooi te krijgen? Net alleen nog maar dat zij zo goed keert, want Jim keert ze ik goed. Jim het regen partijen hoor misschien? Nee. Wij, ja, natuurlijk een keer meer, maar zulke finales zijn erbij. Helaas. Ik heb er een soort vertrouwen in. Valt hij eerst op zoals gelijk ook gewoon binnen van gaat aan en je komt voor. Wordt het denk ik een andere partij. Want deze traaien die sla ik van mijn voet. Maar daarna ga ik geen bal meer lekker rekken. En wij gooien wat een volle boet, meer dan hun in ieder geval. Ja, die man heeft het zin. Ik heb wel een heel lul verhaal horen, maar die heeft gewoon verzinnen. Nou ja, je kunt zeggen, de herst had puntenklassement. Maar dit is wat je net wilde, toch? Sadra. Wat dat leeft stiekem. Zo word je net je laatste PC-keertje. Ja, nou ja. Nee, dat maakt mij niks uit. Van tevoren had ze niet tegen. Dan komen ze in de finale en dan wist het 12 keer vertekend. Heel gezellig. We hebben dit hier één keer doen, maar de vrije formatie. Het niveau van mezelf is prima trouwens, ja, maar nee, je zit dan toch maar op het puntenklassement. Ik denk, het zou toch mooi wezen dat je dan in die PC naar bovenaan komt. Dat is gebeurd en ja, dan hoop je altijd op meer. Het jongen het zag goed. Ik denk, nou ja, misschien kun je zelfs nog een koning weer winnen. Maar nee, de finale het er tot zoals gelijk het eerste is, daarna net meer in zit nodig. Het ziet er net meer in, maar dat puntenklassement is er. Bedankt voor al die prachtige heren tegen. Ja, 24 keer en dit is de laatste. Ja, je lid wat bij, Simone. Dankjewel.
Martin Bergsma van Herten Lokweenske, PC-winner met sa volle oermacht. Hoe is dat om op zo'n wijze een PC te winnen, Martin? Ja, dat scheelt een heel soort spanning. Dat wordt erop houden. Op 4-0 dan, je weet dat ze er altijd overom kunnen komen, maar dat weet je toch. Maar 4-0, een fantastisch gong, alle draaien. Ja, net normaal. Op wat voor moment hier in de gaten bij pakken? Hij is binnen. Ja, hij is binnen bij de laatste slag pas. Ja, maar er is toch van tevoren ergens wel een moment aan de start, dus ja, dit komt goed. Nou ja, op een gegeven moment is 2-0. En dat eerst pakken wij voor mij op Zorg League. Dat is echt een aanhaak eerst. Nou. En dan moeten wij een gotsie voor 3-0. En daarna hebben we de 4-0. En toen dacht ik van, als we nou trots zetten, als we nou focus blijven, fouten eruit houden, dan in die 4-0 erom zetten. Dan hoef je maar 1 keer en eerst 4 goede punten. Hè. En dat weer dat laatste is, gelijk ik. Ja, Hessels die vleerend uit te slaan, Doos die is vleerend op te slaan. Pieter Jan levert zijn bijdrage. Hij, wie echt foutloos. Hij hem ooit zo goed keert met zijn trein? Nou ja, we hebben wel vaker zo goed keert. Alleen het kwam er nou uit. Het slaggen. En mooier op zo'n dag als de finale kent het net. Is zo simpel is, ja. Wat maakt Oost of Zeden? Ik weet het eigenlijk net. Hessel Postma krijgt een stuk als 400 keer ongelooflijk. Doe had hem al een keer eerder won. Is het voor die oors? Nou, ik vind hem nou al oors. Want ik heb je vorige keer 2 keer nog een tweede doen. Maar Hielke, daar hier mijn binnenmatten. En modellen, dat hier een beetje hartstikke gunt. Dus die ziet mij ik nog wel achter. Maar ja, goed, op deze wijze, ik van Pieter Jan. Waar die welkom is, met zijn aneurysma en met zijn blinde darm. Nou, had je het zelf oprijden, je zou zo'n PC te keert. En dan gun ik het die jongen echt heel erg. Je zal een feestje vieren. Je mij aansen voor de tenten. Nee, waar Tingsto je die koningstitel? Interesseert me net. Ik die hagen maar hè. En die krijgt toch ook bezig gemaakt. Dank u wel. Ja, Gert-Anne van der Bos wordt je nog even interview terug, collega's. Ik heb het idee dat interview haast dien is. Ik heb de indruk dat hij wel aardig reëel zijn verhaal daar had. Daarachter wordt Erwin Zielstra ik nog interviewd. Dus ik zal even jaren of het haast klaar is. Ja, het is haast klaar. Dus we wachten even op Gert-Anne van der Bos die zijn dochterke hier krijgt op de eremnaam het. Ach ja, misschien denkt hij ik wel dat is het allerbelangrijkste hierbij. Maar nou ja, staat er in een finale. Dat is misschien nog wel een heel vervelend verhaal. Gert-Anne, de begin van de interview net horen. Ik zei krijg, hij heeft zijn dochterke op erem. Ja, en misschien Lieselot. Hoi Lieselot. Hoi. Nou, dus dit heit het verlen. Oh. Gert-Anne, wat gebeurde hier? Dus zij is van tevoren, zij is nog Timmy. Wacht ze maar, die finale. Ja, nou, het ziet veert en hun de volledige druk op. Ze keert zijn goed, Maarten sloeg geweldig op. Hessel die geweldig zien denk je voorin. En wij hier eigenlijk wel 1 of 2 hield het ernaast. En in per kwamen we ook net tot daar. Dus dan pakt ze beide fronten de punten net. En dan list het zinstander eigenlijk keert en die pakt de punten. En dat is het verschil. Maar goed, je kan ik denken van nou ja, hij sloeg geweldig op. Hessel Postma, nou ja, ze winnen gewoon heel goed. Ja. Maar je wint minder. Waar zit dat dan in? Ja, dat kun je dan merken. Misschien die tweede omloop dat hij van proteïne de ziekenhuizen had en de focus. Misschien volledig. En kun je hollen? Ja, nou in je hollen, maar de druk leidt er volledig op natuurlijk. Je wil graag winnen. Dat betekent zeg maar dat je afschiet nemen met zonder prijs. Dus ja, je wil alles kosten wat kosten, wil je gewoon heel graag zo heeg mogelijk afsluiten. Nou, krijg net de eerste, maar wel maar een mooie tweede prijs. Dat is zo, maar ik neem aan dat als je een keer in die finale staan, en zeker ooit bij je laatste PC, dat je zegt, nou maak je. Ik heb er niks meer van, Simone. Ik heb er niks nee, jij hebt er niks meer van. Dat je die focus hebt van die heli weg, die eerste prijs. Ja, maar het wordt wel moeilijk om er zijn te komen. Want ja, eigenlijk wie dit waren omloop voor u is eigenlijk de finale. Die man die keert de laatste weken die winnen, zij zonken op Riegen. En ook te klampertuur die dat hij goed een winnen zal. Ja, wij altijd wel ziet van, daar zetten wij een hakje voor. En dan hebben we het flikt. Piekt in de tweede omloop en een tweede prijs. Dit is de eind van je prachtige tour. Voor de PC. Dit is het einde, ja. Dit is het einde. Ja, dat viel het nog net. Misschien valt hier wel dat we deze reis uit meid zien dat we naar het Keertsen te beginnen. Om je te zien aan als toeschouwer. Ja, het viel nog net dat we nou stoppen, zeg maar.
Nee. Ik zei het je tegen Tiertank voor die prachtige heren. Dat zei ze Ja, maar je bent bedankt van je prachtige mooie filmopnames. En dan je maar altijd wien. Dus nee, ik je bedankt. Graag hier. Zeg even er toch weer fleurig uit. Zo is het. Graag niet, Simone. Hey. We staan een paar minuten hier op het zoekenland. Pieter Jan Leijenaar, als de meeste lokweesken in ontvangstnaam, daalt het besef al een beetje? Nou, had ik dan net echt. Ik snap er helemaal geen reet van. Maar ik keer die finale zelf vliegen, man. Jezus. Dat vind je net normaal. Ik krijg al voel alles even samen van het hele seizoen. Godverdomme. Lekker, hè? Oh, man. Jongen. Maat, nee, geweldig op te slaan, jongen. Die sloeg ze om en herselijk, jongen. En dan doe ik mijn dinkie maar wat. Dat is toch geweldig, man. Net zo beskieren, man. Ja, godverdamme, dat ben ik altijd. Nou, dit is wel eens een moment, Pieter Jan, om uit die beskier niet te stappen. Want Doostie is er echt in die PC-finale. Ja, natuurlijk. Ik doe mijn dinkie. En we hebben een taak waar ze draaien. En dank u wel. En dat voeren we eigenlijk de finale echt perfect, maar perfect uit, man. Alle slagen. Dat is wel lekker, hè, het Sampentoer. Jongen. Ja, want die oermacht, die wie zo gigantisch grut. Is verwachten dat die oermacht zo grut wezen zo in die finale? Nee, dat zie ik echt net al. Nee, ik dacht echt van, nou zien we in René de Haan staan net op hun best. Maar we dachten nooit, wij gewoon sterk starten, daar komen we sowieso voor eigenlijk. Dat dienen we, maar dat we de 4-0 herinneren, kom op even. Staat normaal. Jongen. We hebben net weer een hele medische dossier uit de pluge. We hebben het correct door, maar het is toch net de leeuw. En dat is toch hier nou als PC-winners tjest. Nee, dat aneurysma, nee, die plienetermontsteking. Ja, dat hier wel heel wat wijze kent natuurlijk. Keer ik weer een kaartje zetten kind bijvoorbeeld, ja. Goh, gelukkig ik sta aan het vertentie. Mijn haar om. Geniet ervan, jongen. Ja, dank u wel. Ik zal ervan direct naar voren brengen. En zo even dat Martin Bergsma, Hesselpostma en Pieter Jan Leijenaar de winnaars van de PC winnen. De voorzitter van de PC hierachter, Iets Hellinga, is al gaande richting de prijsuitreiking. En dan is de grote vraag, waar wordt de koning? Dat jaren we aanstallen hier. Nou schakelen we even waarom naar Ljouwert voor het Nijs uit Friesland. Dit programma wordt mij mogelijk maken door Heima Service en Auto's, Koninklijke Damstra Installatiegroep en Kunststofkozijnenfabriek Heerenveen. Op safari in het eigen Friesland. Friesland is heel biodivers en dat willen we graag zo houden. Maar dit is een invasieve exoot. Grote waternavel. Gelukkig kan ik hem melden met de SIEF-app. Help je de Friese natuur door invasieve planten te spotten met de SIEF-app. Hey, ken je hem zo? Het grootste e-bike center van Noord-Nederland. En net alleen nog geen naaien fietsen. Nee, maar ik in tweedehands opknapt. Mijn volledige garage. Dus best wel aan het doen zijn van juist een baarlijk mooie naaien of tweedehands opgeknapte fiets. Mijn garage komt de e-bike Friesland in Frencher aan het James Wattstraat nummer 2. De Omroep Friesland cultuuragenda van deze week. Op steun 12 augustus kennen je een gezellige dag voort naar de Friese Tuurginders in combinatie met de Grutte Paard- en Landlevenfair bij Manege Gastelaan in Harig. Van een nijdij ontstaying alive. Beleef je op het Dodenfestival in Wakkerveen. Maar onder andere De Kast, Pauke, Fiji's en drukwerk. 14, 15 en 16 augustus. Tickets op dodenfestival.nl. Wil je jou ook adverteren? Neem dan contact op met Omroep Friesland Reclame. Dat ene onvergetelijke sieraad. U vindt het vast bij Juwelier Kramer. De meest complete van Friesland. Aan de Voorstraat in Franeker. Kijk op juwelierkramer.nl. Ontjen! Drokte in Snits. Daar hebben het alles klaarmaken voor de start van de Snitswieken. En er loopt van alles in de boeien van het Ameloon. Archeologen gaan op ziek.
Dit is Friesland Joet, mooi het nieuws van maandag 30 juli. Muziek, merken en volop gezelligheid. Snits maakt het hem op voor de Snitswieken. Vreed zet de 88e editie uiteen. We hebben een hartstikke goed dagprogramma. Waarbij er eigenlijk elke dag wel wat te beleven valt. Met hele leuke dingen. Hè. De rubberbootrace, yoga, cultuur, hardzeilbraderie, volleybal. Dat is nieuw dit jaar. Heel erg leuk. En dan hebben we speciaal een prikkelvrije middag. En op vrijdag hebben we nog het slotconcert. En net alleen ging de binnenstad weer druk werken. Ik op het starteiland binnen de taarriedingen in volle gang voor de zielwedstrijden op de Snitsermar. Aanmeldingen die zijn fors binnengestroomd dit jaar. Ja, en dat vraagt natuurlijk ook van het hele team hier op het eiland in het gereed maken weer veel werk. De plekken voor de jollen om te stallen, de haven klaargemaakt. En hier het hele festivalterrein is ook volop in voorbereiding. Ook de horeca in Snits en op het starteiland maakt het hem klaar voor een drokke weekend. We zijn een heel eind. We zijn met de laatste voorbereidingen bezig. En als alles doorgaat, dan verwachten we, als alles gaat zoals het nu gaat, verwachten wij morgenavond al klaar te zijn. Het hoofddoel is natuurlijk het zeilen en alles wat er op het water gebeurt. Maar daaromheen een hapje en een drankje is voor de mensen wel heel belangrijk en ook voor het vermaak. En is dit jullie eerste keer hier in Sneek? Ja, we gaan eigenlijk heel vaak naar Friesland toe. En dan gaan we 1 keer om de 4 jaar naar Engeland. Want waar komen jullie vandaan? Rotterdam. Wat vinden jullie het leukste aan zeilen? Gewoon dat je op het water bent en dat het soms ook wild is. Dus dat je dan avontuur hebt. En die avonturen en huddewien is ik weet de organisatie ophopend en ik verwacht het. Het wordt denk ik een evenement met veel wind. Dus het zal spectaculair zeilen worden. Vanuit het Van Roender is er hier een heel festival opgetuigd. Dus ook aan de wal veel muziek en vertrouwd feest. En dat vertrouwde feest kan de week verwacht zien de binnenstad van Snits. Wij zijn bezig met het verbreden van de Sneekweek. Ook om te zorgen dat we dan meer publiek kunnen bergen. En zo proberen we voor iedereen die hier naar Sneek toe komt of in Sneek woont, dat er in elk geval een programma is wat je leuk vindt. En dat je jezelf kan herkennen in de Sneekweek. Oude voorwerpenziekje en Sjen hokker soort groen het is. Een week lang om de ziekje-archeologen verskaten plakken op het Ameland. Dit om de baaien beter beschermen te kunnen. We doen archeologisch onderzoek in de dorpen Halm en Buren. En dat doen we omdat we een archeologische kaart van het eiland willen maken. En dat is een kaart waarop we aangeven waar archeologische resten verwacht worden, zeg maar. En door dat goed op kaart te zetten kunnen we die goed beschermen. En kunnen we ook bij toekomstige nieuwbouwprojecten en plannen daar rekening mee houden, zeg maar. Jouke Taken is een van de archeologen die aan het werk is op het eiland. We gaan eigenlijk op 1 punt zetten we de boor in de grond. Dan boren we best wel diep. En dan kijken we naar de verschillende lagen, die noteren we. En dan gaan we 50 meter verderop weer een boring zetten op dezelfde manier. En al die gegevens die worden aan het eind op een kaart gezet. En dan kunnen we wat zeggen over de verschillende bodems op de verschillende plekken. Ook de bewoners van het eiland mochten even zien bij het werk van de archeologen. Vroeger waren hier 4 eilandjes en later 3. En nu is het 1 eiland. En hoe dat allemaal tot stand gekomen is, dat is natuurlijk heel interessant. En dat vind ik heel mooi om dat te weten. Aan het eind van de week hopen we veel meer te weten over de verschillende bodems in en rondom de dorpen. Om eigenlijk de kaart veel gedetailleerder te kunnen maken waar we wel en niet archeologie kunnen verwachten hier. Het simmersintje, wat fietsers en je zit er lekker bij. Ja, maar dacht je dan? Dat maar wat ik ha. Het is beter dan het rijwetter wat we een beetje hier in ieder geval. Een paar dagen na de Tour de France vindt in Sruusterveen alweer het volgende hutfietsevenement plak. De profronde. Als je 21 etappes, weet ik veel, 150 tot 180 kilometer in de benen hebt en dan 2 dagen rust en dan hier weer staat. Ja, ik vond het bizar. Hoe mooi is het dat de Tourhelden hier zo dichtbij zijn? Ja, dat is fantastisch. Ja, heel mooi. Ja, leuk. Heel mooi. Ja, we waren hier in Sruusterveen dus en ik moest in 21 graden, we al iets wonderen, dus voor dan meer. Dat probeer ik net. De steenental Gruttenam onder start. Van Harren is de Italiaan Jonathan Milan. Hij is de winnaar van de gele trui in de Tour de France. I'm really happy to be here. Nice to do some 100 meter races after Tour. Een oorlijke toertopper is Timon Aresman. Een paar dagen geleden won hij nog zijn tweede etappe in de Tour. Nu viert hij zijn volgende succes. Hij wint de profronde van Sruusterveen.
Het is vooral hartstikke leuk om de Nederlandse fans te zien en wat mijn etappe-overwinningen teweeg hebben gebracht. Dus ja, ik vind het hartstikke leuk om hier te zijn en het enthousiasme van alle mensen te zien. Simon Arendsman! Het scootje van de Jouwer, maar skipper Rinus de Jong, had zijn tweede duivelwinning pakt dit SKS-kampioenschap. Dat baden op het wetter van Ter Henne. De eerste start van de wedstrijd wie al geheel valsk. Bij de tweede start keert Hieldan mis. Het scootje van Huzum kwam uit meerdere orenscootjes in onervaring. Daarbij rekken meerdere mensen verwoenen. Er zitten scootjes op elkaar. Oh. Gele vlag, ja, dat betekent dat het een gewonde is. Een gele vlag is een gewonde. Oei. 3 scootjes verlierten het wedstrijdwetter. Huzum, Snits en klassementsleider Jenne Wout. Hoe het krijgt komt met de punten van de uitvallenskippen is nog net bekend. Is Uzum. Wat is er mooi onder PC? Alles. Ja. Dat je hem ooit voor het laatst mooi doet. Oh, mijn huid doet voor het laatst mooi. Ik vind het gewoon prachtig. Traditie, de gezelligheid. Hartstikke mooi. En het is wel gewoon een hele leuke dag. Is het nog een beetje spannend, hè? Nou, ik let net heel goed op. Ik ben een grote liefhebber natuurlijk en vrijwilliger. Hè? Hebben we nog een mooie pet van die? Nou, joh, hebben we nog een mooie pet, hoor? Mijn maatje. Hier, die had de hele holle. En nou was de zinneklep. Ja. Nou, ik zie dat je hele leuke zonneklepjes hebt. En die wilt u graag hebben? Nou, heel graag, Lennart, natuurlijk. Ik moet zo'n ding hebben van mijn man. Nou, ik wil graag een klep. Want mijn vriendin die heeft mijn petje op. Meer van deze video's binnen te zien op de website, in de app en op de socials. Dit wie Friesland Joet. Ik wens je jou een noffelijke joen. Welkom en goed dat je er bent. Want het is weer sale bij Wen Boulevard Ietsma. Met kwartings ontwal 20%. 20.000 kantenmeters, tafels, stoelen, banken, bedden en nog volle meer. Zo'n soort kwarting, daar krijg je energie van. Sale bij Wen Boulevard Ietsma in de Peen. Hey, hallo. Welkom bij IJzerhandel Raadsma. Wij zijn het magazijn voor bouw uit Noord-Nederland en hebben 25.000 artikelen op voorraad. Kijk maar even rond. We zijn trots op ons hang- en sluitwerk. Overzichtelijk gepresenteerd en zo voor het grijpen. Je moet altijd even voelen. Dat is belangrijk bij een deurkruk. Kom zelf maar kijken. Met 6 locaties is er altijd een Raadsma-vestiging in de buurt. Yo. Ja, heegt niet voor een PK-upgrade. Dus hup, naar Outboard Occasions in Oertrup. Daar vindt 1000 nije en jongbroek te boetenboordmotoren op variet. Outboard Occasions in Oertrup. Je hebt een huis aan het water en wilt dit verkopen. Dan zoek je een makelaar die wonen aan water op waarde weet te schatten. En dat binnen wij, de experts van wonenaanwater.nl. De keeper van din huis had u al voen. Nou dan nog. Wonenaanwater.nl. Kom ik naar Itzenga Meubelen in Oosterbierum. Een van Frieslands grootste meubelzaken. Daar vind je de mooiste meubels en sleepkamers. Itzenga staat voor jong, trendy en klassiek. Mathieu Klasse meubels ha. Ga dan naar Itzenga. Ah, goeie. Op het wetter ben ik gek op wien. En Rijn, doch maar net zo volle. We beginnen geheipen! Nu zit ik lekker warm en droog. Terug Kunststof Casino van KKFA op het Jereveen. Verdikke me, dat hier ik wel wat minder kind. Kunststof Casino van KKFH. Een Fries product. Dat is wel zo hoffelijk. Je krijgt gratis horn onder mij 31 augustus bij ons van Casino. Mathieu Klasse meubels ha. Ga dan naar Itzenga. Itzengameubelen.nl. Niveau Isolatiezorg. Uw specialist voor het deskundig verwijderen en aanbrengen van spouwmuurisolatie, vloerisolatie,
en dakisolatie. Wij bieden u hiermee het hoogste rendement en comfort. Kijk voor meer informatie op niveauisolatiezorg.nl. De enige echte meubelopromming van Noord-Nederland vind je bij Woonvoordeel de Vrede op een Jouwer. De allermooiste banken, eethoeken, wandmeubels, relax voor thuis, maar ook boxsprings en matrassen gaan no voort, maar echte kwattings, ontwel 70%. Woonvoordeel de Vrede, transport bij Santje op een Jouwer. Dit programma wordt mij mogelijk maken door Heima Service en Auto's, Koninklijke Damstra Installatiegroep en Kunststofkozijnenfabriek Heerenveen. Ja, hierachter in de koepel van de PC worden de prijzen Utrecht. We binnen hier met Teke Triemstra, Gert-Anne van der Bos en Erwin Schielstra. Onder tweede prijswinners. It's Hellinga is onder het woord. Hij roept dadelijk het winnende parcours van de PC, de 172e PC naar voren. En dan wordt de grote vraag beantwoorden. Waar wordt de koning van deze PC die tot 30 juli 2024 verkeerd is? We luisteren even mee. Nou, ik weet allereerst nog een dooie voor eerste. De eerste overwinning ik wat doen zoals ik ben Skoflieden. Maar nog steeds is het een geweldige happening, een geweldig evenement. Waar een geweldig volle meeschap aankomen. Soort enthousiasme. Mooie momenten maar maak je een heel soort mooie momenten. Ik wat mindere. Nou ja, Joert. Leer ik die dan net bij de mindere, maar bij de mooiere scharen. En ontiegelijk bedankt alweer. Alle mensen die hier nou staan, die misschien al naar huis binnen, misschien die er net meer binnen. Ik van hem genoten. Bedankt. Er zit wat meer iets in Burg. Nou heb ik oud Willems. Oh, medaille, sorry. Dan mag je nog even omdraaien en dan ben ik nog 2 uur prijzen die het trouwens nog meer worden. Beste mensen, jou deze ambassadeurs, deze icoon van de keersport, nog 1 groot applaus.
nog één prijs voor Jan en dat is de prijs, de eerste prijs. En daarvoor willen we de voren hebben. Partoer nummer 12, Matt Bergsma, Hessel Postma en Pieter-Jan Leijenaar. Iedereen hier in het midden staan op. Dat zult wel matten. Ja man, je hebt daar het favoriete, of tot de favorieten van Joert. Ik een goed voorseizoen draaien, haatklasse partijen doen. Ja, dan komen er ook wat blessures, blinde darmen die dwars beginnen te rennen. Hessel er nog even een skofje uit. En ja, dan ben je correct op tijd. Pak je het weer op met elkaar. Van de favoriete partoeren in je wel het dreigste lot, denk ik, in de eerste omloop. Het zijn het partoer van Steven Koster. Ja, zonder nou subliem te keertsen. Ja, woon je hem die partij toch met 4 met 4. Tweede omloop nemen we dan een walk in het park. Maar eens geen Telegraaf. Ja, en dan in de hele finale, ja, dan komt er toch op papier een clash. Samen met rijden eerst en voor. De man komen we er even bij, maar uiteindelijk pak je hem toch die partij naar hem ta. En ja, ik denk toch dat je met het beste keertje voor de laatste partij bewaren hebben. Want wat win je hem goed, alle draaien. Hessel, fantastisch voor in het perk, maar ook op een boppen. Ja, matten, die ballen die schroeiden, we krijgen ze op de boomspartij en niet summeren. Soms gaan ze zagen dat het voor karma's echt moeilijk is om te zien dat ze voorbereiden. Daar hebben we dat nog man. Pieter-Jan, ja, toekeersend als altijd in die dubbelrol. Ik was opslager en achter in het perk. Man, je hebben een fantastische prestatie leveren. En ja, dan je hebt me hier een prijs bij. En dat is de eerste prijs. We doen de knoosen er even om. Van harte gefeliciteerd, hè? Gefeliciteerd, hoor. Maarten. Nou, alsjeblieft, hè. Gradin, jongen. Oh, ik klassement doen, hoor. Oh, sorry. Hek de volgende. Ja, dat weet ik niet. Nee, nee. En dan mag ik dan gewoon vrij horen. Ja, dat is ik zo. Lokwezen, Hessel. Kijk, lokwezen. Lokwezen, Pieter. En de medaille is van de provincie, we uitreiken door commissaris Arno Brok. En dan hebben we nog één prijs te Vian. En ik zei al, we krijgen een nieuwe koning. Net Ian van Jem het Jedderkoning West Matten, die het de PC in 2019 al een keer won. Hessel wie al een keer tweede, 2 jaar in. En Pieter-Jan die zit hier volgens mij voor het eerst voor de tenten. En de koningscommissie die wie unaniem deze keer. En de 100ste koning van de permanente commissie, de koning van de 122ste PC, is Matten Bergsma. Ook wezen jongens, Jen. De PC-vrienden, daarmee ben we aan het eindkomen van deze 122e PC. Het was een prachtige dag. Mooi, dankzij jullie. We hebben vol zoekeloon, volslijn, uitverkocht. Mooi water bij, fantastisch keertjes, jongen. En ik een geweldige nieuwe koning. We showen hem graag.
daar komt hier waarom. Fijn neem je win. Dank u wel. Ja, nee, ja. Ja, en Matten Bergsma is dus de koning van deze 122e PC. Ik zou heel graag even een reactie van hem hebben. En dat doen we nou. Matten was heel even zitten gaan. Ja, want dat jij erbij. Ja, hebben aanstaan, maar Geert Fortuyn in mijn oren praten. Maar hier zit de koning van de 122e PC. Een unanieme commissie, Matten. Geen twijfel mogelijk. Ik was lekker. Dat is fijn, hè? Dat is fijn, hè? Dan weet ik waar je om daar bent. Nee, maar die man heeft wel gekeerd. Zonder die man hier het je niet doen. Zo simpel is het. Nee, maar zonder die hier is het ik niet doen. Helemaal net. Nee, nou ja, de Haag... Die is de leider, de opslaan weer fenomenaal. Ja, ik heb wel eens minder opslaan inderdaad. Nee, de finale ging echt super lekker. Gewoon fantastisch en het slag ik alweer. Alles lukte. Ja, en er is net een mooi moment omdat in de finale van de PC dit was natuurlijk. Ja. En dan jezelf koning nemen mooie. Hij is wel fijn, hè? Een extra dimensie? Natuurlijk, het is een belering en deze wil je toch een keer op je palmares hebben. En zo simpel is het toch. Je ooit toch verdroomd als ben. En nou, de ridder. Ja, en nou feest. Maar zal het breken niet. Ze kunnen haar maar kleermaatje daar. Nou, ik weet dat hier zo wel een minute ging. Zie je, maar met het feest, ik dat dit feest hel je, hè? Maar daar heb je toch wel even over. Nou ja, dan mag de voorzitter maar even spreken. Ik wil jij haast bij de voorzitter even, komt wel goed. Oké, Matten, geluk wensen met deze fantastische overwinning en die koningstitel. Ik wil me dan. Dank je wel. En maar Matten Bergsma als koning van de 122e PC. Ja, het is een beetje chaotisch hier, maar ik wil eigenlijk afsluiten met dat prachtige beeld, van Matten Bergsma. Om te zeggen van, wat hebben wij hier een prachtige dag gehad, wat hebben wij maar een soort plezier voor je thuis dit verslaan kunnen. Met prachtige partijen, spannende partijen, mooie winners. Sluit ik nou hier af vanuit Sjoekelaan en wens ik je een hele mooie junta. Mijn winnaar, koning Matten Bergsma. Een fijne junta wens ik. Dit programma waard mij mogelijk maken door Haima Service en Auto's, Koninklijke Damstra Installatiegroep en Kunststofkozijnenfabriek Heerenveen. Oh, wat een klapper. Oh. De Silver Nijstbaan. Op alle wedstrijddagen van het SKS-kampioenschap komen wij met de Omroep Friesland Scootje podcast. En de meesten die zeggen nou al, oh, wat een klapper. Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Service en Auto's. En welkom vanuit de Snitsemar. Joert Wuttersield bij Ter Henne. Alweer de vierde wedstrijd van het SKS-kampioenschap 2024. Het wedstrijdverslag en het commentaar komt van Djoeke Kroeze. De 14 skippen van de scootjevloot binnen Delstrutsen in Ter Henne van het smelle wetter van de Veenhoop en Jennewaard kunnen nou zield worden op het romme wetter van de Snitsemar. En het publiek zit al kleer op de kade. Klassementsleider Jennewaard is op het grote wetter net voor het dadelijks de favoriet. Kennis denken dat het de scootjes van de Lemmer en misschien Grauwjoerd wel in de topmaai draaien zullen. Maar er binnen meer kapers op de kust.
En de camera die is aan boord bij skipper Sietse Brouwer van Heerenveen. En dus kunnen we die in detail volgen. En het scootje van Akram heeft eens 2 skippers aan boord. Johannes Meter, jeder skipper van Huzum, is de adviseur van zijn broer, skipper Pieter Meter. Nee, ik ben helaas als skipper en ik blijf de baas. Maar we doen altijd een overleg. Dat is toch het hele spelletje. Er zijn 16 man aan boord. En allemaal hebben we wel een mening. Maar als alle 16 man beginnen te praten, dan wordt een kipperhok. Dus de lijn ben duidelijk. Pieter is skipper, Johannes is adviseur. Wij overleggen en de rest moet volgen. De wedstrijdleider Saskia Westerhof kiest voor een gate. Van de start aan de kant van Terhenne varen de scootjes naar de Boppenboei. En dan gaat het stuurbord om voor de wien richting de gate. En daar mag de skippers dan kiezen hokkerboeien nemen. En dat kan dan weer een heel spannend cruiseraak opsmieten. Het is dan ik dringen op de startlinie. Vlak voor het startschot binnen er al meerdere scootjes die het over de linie varen. Dat is het startschot, maar er zijn al 4 volle scootjes over de startlinie. Dan wordt er 2 keer sketten en dat betekent een algehele waarom-rop. Dan is er gewoon een valse start en moet er opnieuw starten worden. En de scootjes moeten dus weer waarom. Hier aan boord van het Heerenveen. En ik bij de tweede start is het dringen onder start. Boppen in beeld gaat het helemaal mis. We kennen dat het heel goed zien, maar er is een onvaring en er zijn meerdere scootjes bij belutsen. Er moet help komen. Onboord bij Heerenveen wordt roepen om de gele vlaggen en dat we dienen dat er medische hulp nodig is. Dit is het moment dat het misgaat. En het lijkt erop dat de scootjes van Huzum, Snits en Heerenveen belutsen binnen bij een onvaring. Er komt hulpverlening op gang en de wedstrijd wordt stillijn voor onbepaalde tijd. Voor de tweede start toch blijken dat Snits, Huzum en Jennewaard net weer aan de start komen kennen. Duidelijk is dan dat skipper Jappie Visser een van de verwonnen is en ik zie de meter van het Huzumerscootje is verwonnen. Bij de tweede start gaat het ik mis en hier zullen we dan intussen naar de vierde start. Binnen al de scootjes die het onder start verschijnen en het bleef dringen. Want zeg je naar Grauw, die passen daar helemaal net tussen. Er is geen ronde, zo raad je de boei en motten waarom en sluiten dan aan achter het wedstrijdveld. En dan is zelfs de vraag, waar komen er wolvoerd uit de start? Nou, dat is in elk geval Heerenveen. En we zullen daar dan ik nog Akram en Langbar. En dan ben we op naar de Bopperse tonnen. En het lijkt erop dat Heerenveen goede zaken doet in dat eerste stuk van het cruiserek. De jouw zitten vlak achterom, we zullen daar Langbar en ik de lemmer nog bij. En dan is het de vraag, waar komt er als eerste bij die tonnen? Het lijkt erop dat dat Heerenveen is, maar daarachter de Jouwer en daarachter Akram. En aan boord bij Heerenveen lijkt het alles onder controle als ze afvaren op die heegste tonnen. Maar daarachter dus de Jouwer en Akram. En in het rak van de wien is mooi te zien hoe de top 3 aan kop van het veld leidt. En ze binnen dan op wijs naar de gate. En bij die gate mag je skippers kiezen, hokker kansen kiezen. En we zullen zien hoe dat dan uitpakt. In elk geval gaat de Jouwer de ene kant op en Heerenveen de andere kant. En dan is het de vraag, welke tactiek pakt het beste uit? Er is grote concentratie onboord bij Heerenveen en de wien is nog aardig stevig, dus ze moeten er hut voor werken. En hier is het prachtig te zien. Daar komen ze van beide kanten. Je vooraan Heerenveen en bovenin zeggen we de Jouwer. En dan is de vraag waar het de beste kant is. We zeggen snel van dichtbij. De Jouwer hier voor in beeld en Heerenveen daar aan de andere kant. En ze binnen op wijs naar de tonnen. En dan is de grote vraag waar komt er als eerste aan. En dat is Heerenveen. Zij lezen nog een kop van de wedstrijd. Maar Jouwer leidt wel heel dichtbij. Daar gaan de nummers 1 en 2 van de wedstrijd op dit moment.
En intussen is Grauw het een aardige opmars maken. Ze hier nog eens een valske start. Maar binnen intussen van het laatste plak opklommen naar een zegde plak op dat stuit in de wedstrijd. En het bleef een mooie zielerij daar op de Snitse Maar. Er binnen nog flinke vlagen en zo nou dan gaat het dan ook lekker scheef. De wisseling van de wacht die bad dan in het kruisrak naar de gate. De slag van de Jouwer liep het beter. En ja, Heerenveen verliest een plak en het is skipper Rinus de Jong van de Jouwer die de koppositie oorneemt. En Heerenveen maakt dan dus in de achtervolging. En dan is de vraag, waar is de nummer 3? Die verschijnt hier in beeld. Het derde plak is intussen oornom toch de Lemmer. Dus we krijgen dan de Jouwer op 1, Heerenveen op 2 en Lemmer als derde je mooi achter elkaar daar op de Snitse Maar. Intussen laat de finish er ook al in. De strijd is duidelijk strijden. De Weens kan de Jouwer net meer omgaan. Er is ook al flink gat, maar de nummer 2 nou, Heerenveen. En dus ben de Jouwers dus uit de schroeven. Zij zijn de grootste winnaar van de vierde wedstrijd. Heerenveen hebben dus de nummer 2 en de Lemmer maakt het de top 3 compleet. Ja, machtig hé. Godverdikke, wat een wedstrijd jong. Helemaal geweldig. Nou, ging dus eerst achter Heerenveen hoor, uiteindelijk heeft de beste voorbij gaan. Hoe heeft dat dien? Nou ja, wederom eigenlijk hetzelfde als op Grauw. Is de eigen wedstrijd wisseld. En nou, Heerenveen gaat de voet naar die oren. En daar gingen wij achter. Wij gingen vaak naar de orenboy van de gate. En toen, toen hingen we al. En waarom denk ik van, mij gaat er een heger. Ja, dus dat is fantastisch. Wat een mooie wedstrijd. Mooi voor u dat we hier het tweede plakje pakt en ik denk ik dit verzinnen. Prima. De begon is als eerste dus een super mooie start. Wie het dreig om jou achter die te horen? Nou, die tweede loop, toen kozen zij wat een gunstigere kant. En wij hebben eigenlijk die loop, de stuurboot, boeien, hebben we eigenlijk net een moment goed te horen. En dat was wel jammer. Toen konden ze het pakken. Maar dat is een wedstrijd. Dat dient zij goed. Ja, Rinus de Jong maar het jouwste scootje de Oorl thuis wint dus zijn tweede wedstrijd. En dat is heel knap, Gele. 12 van de fjouwen winnen. Ja, dat is heel best. Heel best. Zeker vanaf het begin erbij. Goeie start. Goeie slagen. Goed in de trim. Dus terug de winnaar voor Joert. Ja, hij zei het van, ik hoop dat ze mij nog heel lang bezetten als een outsider. Als een underdog. Maar dat is hij net meer, hè? Nee, dat denk ik net. Zeker als je twee keer een vliegende start hebt en die beide winnen, dan ben je zeker geen underdog meer. En dat is zeker een van de favorieten. Maar ja, dat ben je meer. Ja, nou, Jenna wordt een snits door het mij, dat denk je dan even gewoon. Dus dat is wel een beetje tekken hoe die wedstrijd. Maar alle lof voor Rinus en zijn bemanning. Maar die had gewoon heel goed in. Ondanks dat ze heel lang wachten moesten, hebben we nog 2 uur op het wetter. En dan zo'n start en zo'n wedstrijd zielen, echt heel goed. Het is wel een slijtageslag met het dan, hè? Voor die bemanning. Ja, ik koest het zeker zien. Zeker in het laatste deel van de wedstrijd bij die onderton. Er was net één skip meer bij die het zeiler op tijd bij hier. En wat Roelof ik zei, eigenlijk was bij die ton al onder de wiel lezen. Maar dat is fysiek gewoon onmogelijk dan om dat nog voor elkaar te krijgen. En dat zegt het bij alle halven die nog in de wedstrijd winnen, daar slagen dat net om het op tijd rond te krijgen. Ja, en hebben mij de finish lang waar. Die gaat hoe de finish hinnen. Maar nog even hoe die start. Want het was natuurlijk een vreemde situatie. 4 keer, 3 keer koert net terug in. De 4e keer wie het wel bingo. Maar doet ze Grauw helemaal mis? Ja, voor de start positioneerden ze zich al wat link boven het startskip. Eigenlijk op een lijn, in lijn met de startlijnen. Maar ja, de lijn nog gehoord. Zuidwest ook leidde nog. Daar kwam ze nog krak voor Del. En toen moesten ze hem ertussen prikken bij Lemmer en het bovenste tontje. Nou ja, daar weer net genoeg rond. Hè. Dus ja, iets te gretig. En Jasper houden dat gatje dicht. Ja, we moesten oer de tonnen, of 10 tonnen gewoon rondje draaien. Samen met de Zuidwest ook. Ja, en dan moet je achterom beginnen. We hadden de uitslag, hadden we eventjes de daguitslag op kaart. Op het eerste plak de Oereltuus van de Jouwer, Rinus de Jong. Hij eindigt hier als allereerste voor Heerenveen. Dan op het derde plak de Lemmer, Akrum,
Heel knap nog het 5e plak. Nou, die valse start van Grauw. Wordt zijn eindigt op plak 9 en dan Langwaar. En op het 11e plak is het dan de hele mannen. En we eindigen bij plak 11. Ja, dat is wat raar. Want normaal splitsen binnen er altijd 14. Maar ja, die orentraaierskoetjes, Huzum, Snits en Jennewoord, die binnen het van start gaan. En dat is toch wat een tekken hoe deze wedstrijd. Nou ja, zeker. Zeker wat Sitsen krijgt ik verteld. Hè. Ik ben hun aan boord gewonnen. Nou ja, Jappie die dan het ziekenhuis ging. Wel bij kennis gelukkig. Ja, goede berichten tijdens de wedstrijd. Maar ja, er was een tekken die door zijn wedstrijd heen hing. Klassementsleider die aan de woord die er net bij is. Gelukkig terug averij en net terug persoonlijk letsel. Ja, de opsteker is steken. Ja, nou ja, dat is op zich wel te repareren. Maar hopelijk is het met name bij het bemanningslid van Sitsen bij Heerenveen en met Jappie van Snits. Nou, hopelijk herstelt dat wel goed. Goed zo. Nou, laten we positief afsluiten, Gele. Want ja, het heeft een hele lange middenwest. Net alleen nog voor de scootjes en voor de bemanning, maar ook voor u. Maar we hebben al met al wel nog een hele mooie zielerij, Sjoen. Eerlijk is eerlijk. Ja, nou, ja, zeker. Prachtige zielerij, mijn prachtige baan. Ik heb via de wienstuk er mooi in. Zit toch wel een gijp in. En een koers kiezen. Ton verslepen ze nog wat. En ik denk net dat jouw pas het laatste rakje dat ze echt gerust zielt. Hè? Dat ze, want de spanning zit er nog steeds. Welke tonnen maar we nemen. En ik pak dat dan goed uit. Nou, bij een Kramer had het goed uitzacht. Dwong Heerenveen dan naar de oren. En daardoor kon ze zeker in het laatste kon ze de goede keuzes maken. En ja, prachtige wedstrijd. En vol op street. En heel mooi om te zien. We hebben jouw wedstrijd nog een hier dus op Terhenne morgen. Dan zien we op de Langwaar de wereld. Dan gaan we machinaal naar Langwaar. Voor u zit het hele circus naar Langwaar daar. Ik zou zeggen, graag morgen. Dag. Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drasma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Service en Auto's. Haima Service en Auto's, Koninklijke Damstra Installatiegroep en Kunststof Kozijnenfabriek Heerenveen lokwensje de winnaars van de PC. Tijd voor een nieuwe outfit? Kom dan naar nieuwnieuw.com Herenmode in Dronrijp. Herenmode van bekende merken, 3 koopavonden en parkeren voor de deur. Nieuwnieuw.com, de aanbieder van herenmode. Het is sale bij nieuwnieuw.com Herenmode. 40, 50 en 60% korting op de zomercollectie. Nieuwnieuw.com, de aanbieder van herenmode. Welkom en goed dat je er bent. Want het is weer sale bij Wem Boulevard Ietsma. Met kwartings tot 20%. 20.000 kantenmeters, tafels, stoelen, banken, bedden en nog volle meer. Zo'n soort kwarting, daar krijg je energie van. Sale bij Wem Boulevard Ietsma in de Peen. Feest op het Sjoekeloon. De winnaars van de 172e PC binnen bekend. En drokte in Snits, daar wordt alles klaarmaken voor de start van de Snitswieken. Goejoen, dit is Friesland Joet, mooi het nieuws van woensdag 30 juli. Het parcours van Marten Bergsma, Hessel Postma en Pieter-Jan Leijenaar is de winnaar van de 172e PC. In de finale binnen ze te sterk voor Gert-Anne van der Bos, Teke Triemstra en Erwin Sielstra. Het is net gewoon. Oh, dit is echt ongelooflijk. Oh jee. Ja, ongelooflijk is je haast foutloos in die finale. En je wint foutloos. Dit is ongelooflijk. Dit is echt ongelooflijk. Ja, Marten zit als een vorst op te staan hier. En dan win je 4-0 van Bos. Dit is ongelooflijk. Net normaal. Ja. Hoe is dat om op Zandwiers een PC te winnen, Marten? Ja, dat scheelt een heel soort spanning. Dat wordt heel erg hard. Op 4-0 dan, ja, wist, je weet dat ze er altijd overom kunnen komen, maar dat weet je toch. Maar 4-0, fantastisch gong, alle draaien. Ja, net normaal. Daalt het besef al een beetje? Nou, eigenlijk nog net. Ik snap er helemaal geen reet van.
Wij keerden die finale zelf vliegen, man. Jezus. Dat vind je net normaal. Krijg op voel alles even samen van het hele seizoen. Godverdomme. Lekker, hè? Oh, man. Jongen. Maat, nee, geweldig op te slaan, jongen. Die sloeg ze om en herselijk, jongen. En dan doe ik mijn dinkie maar wat. Dat is toch geweldig, man. De koning van de 122e PC is Maarten Bergsma. Ook wezen, jongen. Muziek, merken en volop gezelligheid. Snits maakt het hem op voor de Snits Wieken. Freed zet de 88e editie uit. We hebben een hartstikke goed dagprogramma. Waarbij er eigenlijk elke dag wel wat te beleven valt. Met hele leuke dingen. Hè. De rubberbootrace, yoga, cultuur, hardcelbraderie, volleybal. Dat is nieuw dit jaar. Heel erg leuk. En dan hebben we speciaal een prikkelvrije middag. En op vrijdag hebben we nog het slotconcert. En net alleen ging de binnenstad weer druk werken. Ik op het starteiland binnen de taarriedingen in volle gang voor de zielwedstrijden op de Snitsermar. Aanmeldingen die zijn fors binnengestroomd dit jaar. Ja, en dat vraagt natuurlijk ook van het hele team hier op het eiland in het gereed maken weer veel werk. De plekken voor de jollen om te stallen, de haven klaargemaakt. En hier het hele festivalterrein is ook volop in voorbereiding. Ook de horeca in Snits en op het starteiland maakt het een kleer voor een drokke wieken. We zijn een heel eind. We zijn met de laatste voorbereidingen bezig. En als alles doorgaat, dan verwachten we, of als alles gaat zoals het nu gaat, verwachten wij morgenavond al klaar te zijn. Het hoofddoel is natuurlijk het zeilen en alles wat er op het water gebeurt. Maar daaromheen een hapje en een drankje is voor de mensen wel heel belangrijk en ook voor het vermaak. En is dit jullie eerste keer hier in Sneek? Ja, we gaan eigenlijk heel vaak naar Friesland toe. En dan gaan we 1 keer om de 4 jaar naar Engeland. Want waar komen jullie vandaan? Rotterdam. Wat vinden jullie het leukste aan zeilen? Gewoon dat je op het water bent en dat het soms ook wild is. Dus dat je dan avontuur hebt. En die avonturen en huddewien is ik werd de organisatie ophopend en ik verwacht het. Het wordt denk ik een evenement met veel wind. Dus het zal spectaculair zeilen worden. Vanuit het Van Roender is er hier een heel festival opgetuigd. Dus ook aan de wal veel muziek en vertrouwd feest. En dat vertrouwde feest kan de week verwacht zien de binnenstad van Snits. Wij zijn bezig met het verbreden van de Sneekweek. Ook om te zorgen dat we dan meer publiek kunnen bergen. En zo proberen we voor iedereen die hier naar Sneek toe komt of in Sneek woont, dat er in elk geval een programma is wat je leuk vindt. En dat je jezelf kan herkennen in de Sneekweek. Oude voorwerpen ziekje en Sjen hokker soort groen het is. Een week lang onderzoeken archeologen verskaten plakken op het Ameland. Dit om de baaien beter beschermen te kunnen. We doen archeologisch onderzoek in de dorpen Halm en Buren. En dat doen we omdat we een archeologische kaart van het eiland willen maken. En dat is een kaart waarop we aangeven waar archeologische resten verwacht worden, zeg maar. En door dat goed op kaart te zetten kunnen we die goed beschermen. En kunnen we ook bij toekomstige nieuwbouwprojecten en plannen daar rekening mee houden, zeg maar. Jouke Taken is een van de archeologen die aan het werk is op het eiland. We gaan eigenlijk op 1 punt zetten we de boor in de grond. Dan boren we best wel diep. En dan kijken we naar de verschillende lagen, die noteren we. En dan gaan we 50 meter verderop weer een boring zetten op dezelfde manier. En al die gegevens die worden aan het eind op een kaart gezet. En dan kunnen we wat zeggen over de verschillende bodems op de verschillende plekken. Ook de bewoners van het eiland mochten even zien bij het werk van de archeologen. Vroeger waren hier 4 eilandjes en later 3. En nu is het 1 eiland. En hoe dat allemaal tot stand gekomen is, dat is natuurlijk heel interessant. En dat vind ik heel mooi om dat te weten. Aan het eind van de week hopen we veel meer te weten over de verschillende bodems in en rondom de dorpen. Om eigenlijk de kaart veel gedetailleerder te kunnen maken waar we wel en niet archeologie kunnen verwachten hier. Het simmersintje, wat fietsers en je zit er lekker bij. Ja, maar dacht je dan? Dat mag wat toch ik ha? Het is beter dan dat rijwetter wat we vermeten hier in ieder geval. Een paar dagen na de Tour de France vindt in Sruusteveen alweer het volgende hutfietsevenement plak. De profronde. Als je 21 etappes, weet ik veel, 105 tot 180 kilometer in de benen hebt en dan 2 dagen rust en dan hier weer staat. Ja, ik vond het bizar.
Hoe mooi is het dat de tourhelden hier zo dichtbij zijn? Dat is fantastisch. Ja, heel mooi. Ja, leuk. Heel mooi. Ja, wij hier is de fan. Dus, en ik moet zeggen, in 21 graden, we al iets sponderen, dus we worden dan meer. Dat probleem net. Er staan een tal grote naam onder start. Een van hen is de Italiaan Jonathan Milan. Hij is de winnaar van de gele trui in de Tour de France. I'm really happy to be here. Nice to do some underneath races after tour. Een andere toertopper is Timon Arendsman. Een paar dagen geleden won hij nog zijn tweede etappe in de Tour. Nu viert hij zijn volgende succes. Hij wint de profronde volgens Roosterveen. Het is vooral hartstikke leuk om de Nederlandse fans te zien en wat mijn etappe-overwinningen teweeg hebben gebracht. Dus ja, ik vind het hartstikke leuk om hier te zijn en het enthousiasme van alle mensen te zien. Timon Arendsman! Het scootje van de Jouwer, maar skipper Rinus de Jong, had zijn tweede duivelwinning pakt dit SKS-kampioenschap. Dat baden op het wetter van Ter Henne. De eerste start van de wedstrijd wie al geheel valsk. Bij de tweede start keert heel dan mis. Het scootje van Huzum kan met meerdere orenscootjes in onervaring. Daarbij rekken meerdere mensen verwoenen. Er zitten scootjes op elkaar. Oh. Gele vlag hier erop. Dat betekent dat het een gewonde is. Een gele vlag is een gewonde. Oei. Drie scootjes verlierten het wedstrijdwetter. Huzum, Snits en klassementsleider Jenne Wout. Hoe het krijgt komt met de punten van de uitvallen skippen is nog net bekend. Is Uzen. Wat is er mooi onder PC? Alles. Ja. Ik dat je hem ooit voor het laatst mooi doet. Oh, mijn huid doet voor het laatst mooi. Ik vind het gewoon prachtig. Traditie, de gezelligheid. Hartstikke mooi. En het is wel gewoon een hele leuke dag. Is het nog een beetje spannend, hè? Nou, ik let net heel goed op. Ik ben een grote liefhebber natuurlijk en vrijwilliger. Hè? Krijgen we nog een mooie pet van die? Nou, joh, hebben we nog een mooie pet op? Mijn maat. Hier, die had de hele holle. En nou was de zinneklep. Ja. Nou, ik zie dat je hele leuke zonneklepjes hebt. En die wilt u graag hebben? Nou, heel graag, Lennart, natuurlijk. Ik moet zo'n ding hebben van mijn man. Nou, ik wil graag een klep. Want mijn vriendin die heeft mijn petje. Meer van deze video's binnen te zien op de website, in de app en op de socials. Dit wie Friesland Joet. Ik wens je jou een noffelijke jong. Niveau Isolatiezorg. Uw specialist voor het deskundig verwijderen en aanbrengen van spouwmuurisolatie, vloerisolatie en dakisolatie. Wij bieden u hiermee het hoogste rendement en comfort. Kijk voor meer informatie op niveauisolatiezorg.nl. Eerlijk is eerlijk. Niet iedereen is blij met de Emisoft waterontharder. Maar onze klanten gelukkig wel. Kalkvrij water zorgt voor een langere levensduur van jouw huishoudelijke apparaten. Met de wind in de haren en de kracht van ambitie in de zeilen. Skippers van de SKS, zeil naar succes. Van de LED Partners Marketing en Webdevelopment. Krutske co-sponsor SKS. Haima, Service en Auto's, Koninklijke Damstra Installatiegroep en Kunststof Kozijnenfabriek Heerenveen lokwens je de winnaars van de PC. Een goeie jong. Van de morgen in we hier en daar een bui en verder nog geregeld de zinnen erbij. Maar die verleent in een beetje onterrein en wie het uit het algemeen beroen, maar benamen in het maat eerst nog een enkele bui. De west-noordwestenwind wie vlagerig, eerst nog zwak ontmatig, maar in een beetje matig want vrij krachtig boppelaan en soms krachtig in het kustgebied. En troch deze wind viel de 18 rond 20 graden, soms wel een stukje frisser aan.
Jong en vannacht is het voor het grootste part droeg. In de lette nacht begint het bij de kust en IJsselmaardel wellicht te regnen. De windboppelaan jouwt een wat del en zo zakken de temperatuur daar rond een graad als 14. Nou, morgen zakken de wind wat verder aan en stiet er in de middag nog een zwak ontmatige west-maatwestenwind. Verder zet het spul tussen de zinnen, stapelwolken en buien gewoon terug en warmt het tussen de buien in op rond een graad als 20. En dat is toch enkele graden lager als normaal, want gewoon wij is het zo'n 23 graden. Nou, morgen is het dan weer meest droeg. Vreed en sneeuwen worden 2 dagen maar lokaal de 9 mm. Want van de Noorse Zee af worden verskaarde steuringshuiskant opstuurd. En bij name op Vreed loeken de stevige buien hoe, mogelijk maar een klaptonger. En op sneeuwen rijdt het ook geregeld terug. Nou, verder stiet er een stevige noordwestenwind, windkracht 4 en 4 voor Boppelaan, rond 6 in het kustgebied. En is het betieren behoorlijk vlagerig. Nou, het bloed fris, maar 18 graden. En zo zul je best wel eens kennen dat de simmer het even dreig het. Nou, snij liet het in de middag even droog te bloeien, maar in de joentijd volgt er alweer een eiersteuring. Tja, en zo liet het de simmer toch wel echt even in een dip te komen, want het bloed fris en we moeten het toch echt van de droege momenten hebben. En nog vloeken we jong verder. Oh, wat een klapper! Oh! De Silver Nijstbaan. Op alle wedstrijddagen van het SKS-kampioenschap komen wij met de Omroep Friesland Scootje podcast. En de meesten die zeggen nou al, oh, wat een klapper! Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Service en Auto's. En welkom vanuit de Snitsemar. Joert Wittershield bij Terhenne. Alweer de 4e wedstrijd van het SKS-kampioenschap 2024. Het wedstrijdverslag en het commentaar komt van Djoeke Kroeze. De 14 skippen van de scootjevloot binnen Delstrutsen in Terhenne van het smelle wetter van de Veenhoop en Jennewaard kunnen nou schild worden op het romme wetter van de Snitsemar. En het publiek zit al klaar op de kade. Klassementsleider Jennewaard is op het grote wetter net voor het dadelijks de favoriet. Kennis denken dat het de scootjes van de Lemmer en misschien Grauwjoerd wel in de topmaai draaien zullen. Maar er binnen meer kapers op de kust. En de camera die is Joert aan boord bij skipper Sietse Brouwer van Jereveen. En dus kunnen we die in detail volgen. En het scootje van Akram heeft eens 2 skippers aan boord. Johannes Meter, jeder skipper van Huzum, is de adviseur van zijn broer, skipper Pieter Meter. Nee, ik ben helaas als skipper en ik blijf de baas. Maar we doen altijd een overleg. Dat is toch het hele spelletje. Er zijn 16 man aan boord. En allemaal hebben we wel een mening. Maar als alle 16 man beginnen te praten, dan wordt een kipperhok. Dus de lijn ben duidelijk. Pieter is skipper, Johannes is adviseur. Wij overleggen en de rest moet volgen. De wedstrijdleider Saskia Westerhof kiest voor een gate. Van de start aan de kant van Terhenne varen de scootjes naar de Boppenboei. En dan gaat het stuurbord om voor de wien richting de gate. En daar mag de skippers dan kiezen hokkerboeien nemen. En dat kan dan weer een heel spannend cruiseraak opsmieten. Het is dan ik dringen op de startlinie. Vlak voor het startschot binnen er al meerdere scootjes die het over de linie varen. Dat is het startschot. Maar er zijn al 4 volle scootjes over de startlinie. Dan wordt er 2 keer sketten en dat betekent een algehele waarom-rop. Dan is er gewoon een valse start en moet er opnieuw starten worden. En de scootjes moeten dus weer waarom. Hier aan boord van het Jereveen. En ik bij de tweede start is het dringen onder start. Boppen in beeld gaat het helemaal mis. We kennen dat heel goed zien, maar er is een onvaring en er zijn meerdere scootjes bij belutsen. Er moet help komen. Onboord bij Jereveen wordt roepen om de gele vlaggen en dat we dienen dat er medische hulp nodig is. Dit is het moment dat het misgaat. En het lijkt erop dat de scootjes van Huzum, Snits en Jereveen belutsen binnen bij een onvaring. Er komt hulpverlening op gang en de wedstrijd wordt stillijn voor onbepaalde tijd.
Voor de tweede start toch blikken dat Snits, Huzum en Jennewaard net weer aan de start komen kennen. Duidelijk is dan dat skipper Jappie Visser een van de verwonnen is. En ik zie de meter van het Huzumerscootje is verwonnen. Bij de tweede start gaat het ik mis en hier zullen we dan intussen naar de vierde start. Binnen al de scootjes die onder start verschijnen en het bleef dringen. Want zag je naar Grauw, die passen daar helemaal net tussen. Er is geen ronde, zo raad je de boei en motten waarom en sluiten dan aan achter het wedstrijdveld. En dan is zelfs de vraag, waar komen de Wolfwood uit de start? Nou, dat is in elk geval Heerenveen. En we zullen daar dan ik nog Akrum en Langbar. En dan ben we op naar de Bobberse tonnen. En het lijkt erop dat Heerenveen goede zaken doet in dat eerste stuk van het cruiserek. De jouw zitten vlak achterom, we zullen daar Langbar en ik de Lemmer nog bij. En dan is het de vraag, waar komt er als eerste bij die tonnen? Het lijkt erop dat dat Heerenveen is, maar daarachter de Jouwer en daarachter Akrum. En aan boord bij Heerenveen lijkt het alles onder controle als ze afvaren op die heegste tonnen. Maar daarachter dus de Jouwer en Akrum. En in het rak van de wien is mooi te zien hoe de top 3 op kop van het veld leidt. En ze binnen dan op wijs naar de gate. En bij die gate mag je skippers kiezen, hokker kansen kiezen. En we zullen zien hoe dat dan uitpakt. In elk geval gaat de Jouwer de ene kant op en Heerenveen de andere kant. En dan is de vraag, welke tactiek pakt het beste uit? Er is grote concentratie onboord bij Heerenveen. En de wien is nog aardig stevig, dus ze moeten er hut voor werken. En hier is het prachtig te zien. Daar komen ze van beide kanten. Je vooraan Heerenveen en bovenin zeggen we de Jouwer. En dan is de vraag waar het de beste kant keert. We zeggen snel van dichtbij. De Jouwer hier voor in beeld en Heerenveen daar aan de oorkant. En ze binnen op wijs naar de tonnen. En dan is de grote vraag, waar komt er als eerste aan? En dat is Heerenveen. Zij lezen nog een kop van de wedstrijd. Maar Jouwer leidt wel heel dichtbij. Daar gaan de nummers 1 en 2 van de wedstrijd op dit moment. En intussen is Grauw het een aardige opmars maken. Ze hier nog eens een valse start. Maar binnen intussen van het laatste plak opklommen naar een zegde plak op dat stuit in de wedstrijd. En het bleef een mooie zielerij daar op de Snitse Maar. Er binnen nog flinke vlagen en zo nou, dan gaat het dan lekker scheef. De wisseling van de wacht die bad dan in het cruisrak naar de gate. De slag van de Jouwer liep het beter. En ja, Heerenveen verliest een plak en het is skipper Rinus de Jong van de Jouwer die de koppositie oorneemt. En Heerenveen mat dan dus in de achtervolging. En dan is de vraag, waar is de nummer 3? Die verschijnt hier in beeld. Het tweede plak is intussen oornom toch de Lemmer. Dus we krijgen dan de Jouwer op 1, Heerenveen op 2 en Lemmer als derde je mooi achter elkaar daar op de Snitse Maar. Intussen luidt de finish er ook al in. De strijd is duidelijk strijden. De Weens kan de Jouwer net meer omgaan. Er is ook al flink gat, maar de nummer 2 nou Heerenveen. En dus ben de Jouwers dus uit de schroeven. Zij zijn de grootste winnaar van de vierde wedstrijd. Heerenveen hebben dus de nummer 2 en de Lemmer maakt het de top 3 compleet. Ja, machtig hé. Godverdikke, wat een wedstrijd jong. Helemaal geweldig. Nou, ging dus eerst achter Heerenveen aan, uiteindelijk heeft de beste voorbij gaan. Hoe heeft dat dien? Nou ja, wederom eigenlijk hetzelfde als op Grauw. Het is een wedstrijd wisseld. En nou, Heerenveen gaat op de voet naar die oren. En daar gingen wij achter. Wij gingen vaak naar de orenboy van de gate. En toen, toen hingen we al. En waarom denk ik van, ik hoor er een heger. Ja, dus dat is fantastisch. Wat een mooie wedstrijd. Mooi voor u dat we het tweede plakje pakt en ik denk ik dit verzinnen. Prima.
De begon is als eerste is een supermooie start. Wie het dreig om jou achter die te horen? Nou, die tweede loop, toen kozen zij wat een gunstigere kant. En nou ja, wij hebben eigenlijk die loop, de stuurboot boeien, hebben hem eigenlijk net een moment goed te horen. En dat was wel jammer. Toen konden ze het pakken. Maar dat is een wedstrijd, hè? Dat dient zij goed. Ja, Rinus de Jong maar het jouwste scootje de Oorl thuis wint dus zijn tweede wedstrijd. En dat is heel knap, Gele. 12 van de fjouwen winnen. Ja, dat is heel best. Heel best. Zeker vanaf het begin erbij. Goeie start, goede slagen, goed in de trim. Dus ja, terug de winnaar voor Joert. Ja, hij zei het van, ik hoop dat ze mij nog heel lang bezetten als een outsider, als een underdog. Maar dat is hij net meer, hè? Nee, dat denk ik net. Zeker als je twee keer een vliegende start hebt en die beide winnen, dan ben je zeker geen underdog meer. En dat is zeker een van de favorieten. Maar ja, dat ben je, ja. Dat ben je meer. Ja, nou, Jenna wordt een snits door met mij, dat denk je dan even om. Dus dat is wel een beetje tekken hoe die wedstrijd. Maar alle lof voor Rinus en zijn bemanning. Maar die had gewoon heel goed in. Ondanks dat ze heel lang wachten moesten, hebben we nog 2 uur op het wetter. En dan zo'n start en zo'n wedstrijd zielen, echt heel goed. Het is wel een slijtageslag met het dan, hè? Voor die bemanning. Ja, ik koest het zeker in het laatste deel van de wedstrijd bij die onderton. Er was net één skip meer bij die het zeiler op tijd bij hier. En wat Roelof ik zei, eigenlijk was bij die ton al onder de lezen. Maar dat is fysiek gewoon onmogelijk dan om dat nog voor elkaar te krijgen. En dat zegt het bij alle alven die nog in de wedstrijd winnen, daar slagen dat net om het op tijd rond te krijgen. Ja, en hebben mij de finish lang waar. Die gaat hoe de finish hinnen. Maar nog even hoe die start. Want het was natuurlijk een vreemde situatie. 4 keer, 3 keer goed net terug in. De 4e keer wie het wel bingo. Maar doet ze grauw helemaal mis. Ja, voor de start positioneerden ze zich al wat link boven het startskip. Eigenlijk op een lijn, in lijn met de startlijnen. Maar ja, de lijn nog gehoord. Zuidwest ook leidde nog. Daar kwam ze nog krak voor Del. En toen moeten ze hem ertussen prikken bij Lemmer en het bovenste tontje. Nou ja, daar weer net genoeg rond. Hè. Dus ja, iets te gretig. En Jasper houden dat gatje dicht. Ja, we moesten oer de tonnen, of 10 tonnen, een rondje draaien samen met de Zuidwest ook. Ja, en dan moet je achterom beginnen. We hadden de uitslag, hebben we eventjes de daguitslag op kaart. Op het eerste plak de Oerelthuis van de Jouwer, Rinus de Jong. Hij eindigt hier als allereerste voor Heerenveen. Dan op het 3e plak de Lemmer, Akrum. Heel knap nog het 5e plak, naar die valse start van Grauw. Woordzijn eindigt op plak Njoggen en dan Langwaar. En op het 11e plak is het dan de hele mannen. En we eindigen bij plak Olven. Ja, dat is wat raar. Want normaal splitsen binnen er altijd 4. Ja. Maar ja, die oorentrijskoetjes, Huzum, Snits en Jennewoord, die binnen het van start gingen. En dat is toch wat een tekken hoe deze wedstrijd. Nou ja, zeker. Wat Sitsen krijgt ik verteld. Hè. Ik ben hun onboord gewonnen. Nou ja, Jappie die dan het ziekenhuis ging. Wel bij kennis gelukkig. Ja, goede berichten tijdens de wedstrijd. Maar ja, er was een tekken die door zijn wedstrijd heen hing. Klassementsleider die aan de woord die er net bij is. Gelukkig terug averij en net terug persoonlijk letsel. Ja, de opsteker is tikken. Ja, nou ja, dat is op zich wel te repareren. Maar hopelijk is het met name bij het bemanningslid van Sitsen bij Heerenveen en met Jappie van Snits. Nou, hopelijk herstelt dat wel goed. Goed zo. Nou, laten we positief afsluiten, Gele. Want ja, het heeft een hele lange middenwest. Net alleen nog voor de scootjes en voor de bemanning, maar ook voor u. Maar we hebben allemaal wel nog een hele mooie zielerij, Sjoen. Eerlijk is eerlijk. Ja, nou, ja, zeker. Prachtige zielerij, mijn prachtige baan. Ik heb via de winstuk, laat er mooi in. Zit toch wel een gijp in. En een koers kiezen. Ton verslepen ze nog wat. En ik denk net dat jouw pas het laatste rakje dat ze echt gerust zielt. Hè? Want de spanning zit er nog steeds. Welke tonnen maar we nemen. En ik pak dat dan goed uit. Nou, bij een Kramer had het goed uitzacht. Dwong Heerenveen dan naar de oren. En daardoor kon ze zeker in het laatste kon ze de goede keuzes maken. En ja, prachtige wedstrijd. En vol op street. En heel mooi om te zien. We hebben jouw wedstrijd nog een hier dus op Terhenne morgen. Dan zien we op de Langwaar de wereld. Dan gaan we machinaal naar Langwaar. Verhuizen het hele circus naar Langwaar. Ik zou zeggen, graag morgen. Dag. Dit programma waard mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drasma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Service en Auto's. Snits maakt hem kleer voor de Snitswieken. De tarriedings zijn in volle gang.
En Surhuisterveen kan tevreden waarom zien op een mooie profronde. Dat en meer nice dadelijks in Friesland Youth. Haima, service en auto's, Koninklijke Damstra installatiegroep en Kunststof Kozijnenfabriek Heerenveen. Lokwensje de winnaars van de PC. De enige echte meubelopromming van Noord-Nederland vind je bij Woonvoordeel de Vrede op een Jouwer. De allermooiste banken, eethoeken, wandmeubels, relax voor thuis, maar ook boxsprings en matrassen gaan no voort, maar echte kwattings, om wel 70%. Woonvoordeel de Vrede, transportwijzandje op een Jouwer. Welkom. Welkom in mijn holle. Een holle vol oortinkers. De meesten had ik 60 jaar lang van me houden, wachtend op de stap in het licht. Misschien is het net te laat om het nog eens te dealen. Ja, misschien mag ik het eens dealen. Maar die. 2 minuten voor aanvang. Tijd voor een nieuwe outfit? Kom dan naar nieuwnieuw.com Herenmode in Dronrijp. Herenmode van bekende merken, 3 koopavonden en parkeren voor de deur. Nieuwnieuw.com, de aanbieder van herenmode. De Omroep Friesland cultuuragenda van deze week. Op steun 2 augustus kennen je een gezellige dag voort naar de Friese Tuurgienders in combinatie met de Grutter Paard- en Landlevenfair bij Manege Gastelaan in Harig. Van een nijdij ontstijing lijf. Blim je op het Dodenfestival in Wakkerveen. Maar onder andere De Kast, Pauke, Fijis en Drukwerk. 14, 15 en 16 augustus. Tickets op dodenfestival.nl. Wil je ook adverteren? Neem dan contact op met Omroep Friesland Reclame. Het is sale bij nieuwnieuw.com Herenmode. 40, 50 en 60% korting op de zomercollectie. Nieuwnieuw.com, de aanbieder van herenmode. Bjusterbaarlijke opbromming. Bennerie de Boer, goed en het joer. Feest op het Sjoekeloon. De winnaars van de 172e PC binnen bekend. En drokte in Snits, daar wordt alles klaarmaken voor de start van de Snitswieken. Goeie, dit is Friesland Youth, mooi het nieuws van woensdag 30 juli. Het parcours van Matten Bergsma, Hessel Postma en Pieter-Jan Leijenaar is de winnaar van de 172e PC. In de finale binnen ze te sterk voor Gert-Anne van der Bos, Teke Triemstra en Erwin Zielstra. Het is net gewoon. Goh, dit is echt ongelooflijk. Oh jemig. Ja, ongelooflijk is je haast foutloos in die finale. En je wint foutloos. Dit is ongelooflijk. Dit is echt ongelooflijk. Ja, Maarten zit als een vorst op te staan hier. En dan win je 4-0 van Bos. Dit is ongelooflijk. Net normaal. Ja, hoe is dat om op Zandwiers een PC te winnen, Maarten? Ja, dat scheelt een heel soort spanning. Dat wordt heel erg hard. Op 4-0 dan, ja, wist, je weet dat ze er altijd overom kunnen komen, maar dat weet je toch. Maar ja, 4-0, een fantastisch gong, alle draaien. Ja, net normaal. Daalt het besef al een beetje? Nou, had ik dan net, ik snap er helemaal geen reet van. Maar ik keer die finale zelf vliegen, man. Jezus. Dat vind je net normaal. Krijg op hoe alles even samen van het hele seizoen. Godverdomme. Lekker, hè? Oh, man. Jongen. Maat, nee, geweldig op te slaan, jongen. Die sloeg ze om en herselijk, jongen. En dan doe ik mijn dinkie maar wat. Dat is toch geweldig, man. De koning van de 172e PC is Matten Bergsma.
Ook wezen, jongen. Muziek, merken en volop gezelligheid. Snits maakt het hem op voor de Snits Wieken. Freed zet de 88e editie uit. We hebben een hartstikke goed dagprogramma. Waarbij er eigenlijk elke dag wel wat te beleven valt. Met hele leuke dingen. Hè? De rubberbootrace, yoga, cultuur, hardzeilbraderie, volleybal. Dat is nieuw dit jaar. Heel erg leuk. En dan hebben we speciaal een prikkelvrije middag. En op vrijdag hebben we nog het slotconcert. En net alleen ging de binnenstad weer druk werken. Ik op het starteiland binnen de taarriedingen in volle gang voor de zielwedstrijden op de Snitsermar. Aanmeldingen die zijn fors binnengestroomd dit jaar. Ja, en dat vraagt natuurlijk ook van het hele team hier op het eiland in het gereed maken weer veel werk. De plekken voor de jollen om te stallen, de haven klaargemaakt. En hier het hele festivalterrein is ook volop in voorbereiding. Ook de horeca in Snits en op het starteiland maakt het hem klaar voor een drokke weekend. We zijn een heel eind. We zijn met de laatste voorbereidingen bezig. En als alles doorgaat, dan verwachten we, als alles gaat zoals het nu gaat, verwachten wij morgenavond al klaar te zijn. Het hoofddoel is natuurlijk het zeilen en alles wat er op het water gebeurt. Maar daaromheen een hapje en een drankje is voor de mensen wel heel belangrijk en ook voor het vermaak. En is dit jullie eerste keer hier in Sneek? Ja, we gaan eigenlijk heel vaak naar Friesland toe. En dan gaan we 1 keer om de 4 jaar naar Engeland. Want waar komen jullie vandaan? Rotterdam. Wat vinden jullie het leukste aan zeilen? Gewoon dat je op het water bent en dat het soms ook wild is. Dus dat je dan avontuur hebt. En die avonturen en huddewien is ik weet de organisatie ophopend en ik verwacht het. Het wordt denk ik een evenement met veel wind. Dus het zal spectaculair zeilen worden. Vanuit het Van Roender is er hier een heel festival opgetuigd. Dus ook aan de wal veel muziek en vertrouwd feest. En dat vertrouwde feest kan de week verwacht zien de binnenstad van Snits. Wij zijn bezig met het verbreden van de Sneekweek. Ook om te zorgen dat we dan meer publiek kunnen bergen. En zo proberen we voor iedereen die hier naar Sneek toe komt of in Sneek woont, dat er in elk geval een programma is wat je leuk vindt. En dat je jezelf kan herkennen in de Sneekweek. Oude voorwerpenziekje en Sjen hokker soort groen het is. Een weekenlang om de ziekje-archeologen verskaten plakken op het Ameland. Dit om de baaien beter beschermen te kunnen. We doen archeologisch onderzoek in de dorpen Holm en Buren. En dat doen we omdat we een archeologische kaart van het eiland willen maken. En dat is een kaart waarop we aangeven waar archeologische resten verwacht worden, zeg maar. En door dat goed op kaart te zetten kunnen we die goed beschermen. En kunnen we ook bij toekomstige nieuwbouwprojecten en plannen daar rekening mee houden, zeg maar. Jouke Taken is een van de archeologen die aan het werk is op het eiland. We gaan eigenlijk op 1 punt zetten we de boor in de grond. Dan boren we best wel diep. En dan kijken we naar de verschillende lagen, die noteren we. En dan gaan we 50 meter verderop weer een boring zetten op dezelfde manier. En al die gegevens die worden aan het eind op een kaart gezet. En dan kunnen we wat zeggen over de verschillende bodems op de verschillende plekken. Ook de bewoners van het eiland mochten even zien bij het werk van de archeologen. Vroeger waren hier 4 eilandjes en later 3. En nu is het 1 eiland. En hoe dat allemaal tot stand gekomen is, dat is natuurlijk heel interessant. En dat vind ik heel mooi om dat te weten. Aan het eind van de week hopen we veel meer te weten over de verschillende bodems in en rondom de dorpen. Om eigenlijk de kaart veel gedetailleerder te kunnen maken waar we wel en niet archeologie kunnen verwachten hier. Het simmersintje, wat fietsers en je zit er lekker bij. Ja, maar dacht je dan? Dat maar wat dacht ik ha? Het is beter dan het rijwetter wat we een beetje hier in ieder geval. Een paar dagen na de Tour de France vindt in Sruusterveen alweer het volgende hutfietsevenement plak. De profronde. Als je 21 etappes, weet ik veel, 150 tot 180 kilometer in de benen hebt en dan 2 dagen rust en dan hier weer staat. Ja, ik vond het bizar. Hoe mooi is het dat de Tourhelden hier zo dichtbij zijn? Ja, dat is fantastisch. Ja, heel mooi. Ja, leuk. Heel mooi. Ja, we waren hier in Sruusterveen dus en ik moest het is graden, we al iets sponderen, dus voor dan meer. Dat probeer ik net. Er staan een tal grote naam onder start. Van Harren is de Italiaan Jonathan Milan. Hij is de winnaar van de gele trui in de Tour de France. I'm really happy to be here. Nice to do some underneath races of the Tour. Een oorlijke toertopper is Timon Aresman. Een paar dagen geleden won hij nog zijn 2e etappe in de Tour. Nu viert hij zijn volgende succes. Hij wint de profronde van Sruusterveen.
Het is vooral hartstikke leuk om de Nederlandse fans te zien en wat mijn etappe-overwinningen teweeg hebben gebracht. Dus ja, ik vind het hartstikke leuk om hier te zijn en het enthousiasme van alle mensen te zien. Simon Arendsman! Het scootje van de Jouwer, maar skipper Rinus de Jong, had zijn tweede duivelwinning pakt dit SKS-kampioenschap. Dat baden op het wetter van Ter Henne. De eerste start van de wedstrijd wie al geheel valsk. Bij de tweede start keert heel dan mis. Het scootje van Huzum kwam uit meerdere orenscootjes in onervaring. Daarbij rekken meerdere mensen verwoenen. Er zitten scootjes op elkaar. Oh. Gele vlag, ja, dat betekent dat het gewonnen is. Een gele vlag is een gewonnen. Oei. Drie scootjes verlierten het wedstrijdwetter. Huzum, Snits en klassementsleider Jenne Wout. Hoe het krijgt komt met de punten van de uitvallen skippen is nog net bekend. Is Huzum. Wat is er mooi onder PC? Alles. Ja. Dat je hem ooit voor het laatste mooi doet. Oh, mijn huid doet voor het laatste mooi. Ik vind het gewoon prachtig. Traditie, de gezelligheid. Hartstikke mooi. En het is wel gewoon een hele leuke dag. Is het nog een beetje spannend, hè? Nou, ik let net heel goed op. Ik ben een grote liefhebber natuurlijk en vrijwilliger. Hè? Hebben we nog een mooie pet van die? Nou, joh, hebben we nog een mooie pet op? Mijn maten. Hier, die had de hele holle. En nou was de zinneklep. Ja. Nou, ik zie dat je hele leuke zonneklepjes hebt. En die wilt u graag hebben? Nou, heel graag, Lennart, natuurlijk. Ik moet zo'n ding hebben van mijn man. Nou, ik wil graag een klep. Want mijn vriendin die heeft mijn petje op. Meer van deze video's binnen te zien op de website, in de app en op de socials. Dit wie Friesland Joet. Ik wens je jou een noffelijke joen. Waarom was daar nog in? Kom maar, ja. Het is net zo dat wat de heer Albers zei, dat je cowboys, maar lasso's, dat geldt het jang in. Ik ben versboen om Jem en in ook al sleen, klapt, skot van de fietsaartreun, inwettertreun. Ik ben net van de financiële zaken van de provincie. Wat ik wil weten is dat het al tas zijn is en dat het allokeerd is en nu ga je over €50.000. Goedemorgen. Stem op 22 november op les 15, BBB. Als wij niks doen, dan komt het net klaar. Dan liet de hele agrarische sector niet naar de knoppen. Nou, eerst ik dan. Wie is hier dat hoort tocht? Ja, dat moet je niet aan mij vragen. Je had gewoon eventjes moeten overleggen. En op inhoud, wat ik zei, dan moet ik knetteren. Dat is wel een beetje heel. Het is wel heel goed dat u soort de rekening zetten. Tjerk? Yo, Frank. Wat moet jij hebben? Frikandel speciaal, kipcorn. Doe maar ja, dat met. heel lekker, maar ik heb het over die bestelling van Raadsma hè, vanmorgen. De webshop van Raadsma. Moa's Farsoonhoeren besteld, dezelfde dag nog bezorgen. IJzerhandel Raadsma. 25.000 producten, 10 vlug gratis leveren. Yo. Ja, heegt tijd voor een PK-upgrade. Dus hup, naar Outboard Occasions in Oortrup. Daar vindt 1000 nije en jongbroek te boetenboordmotoren op variet. Outboard Occasions in Oortrup. Je hebt een huis aan het water en wilt dit verkopen. Dan zoek je een makelaar die wonen aan water op waarde weet te schatten. En dat binnen wij, de experts van wonenaanwater.nl. De keper van din huis had u al voen. Nou dan nog. Wonenaanwater.nl.
op safari in het eigen Friesland. Hey, een van de 5 grootste invasieve exoten in Friesland. De Japanse duizendknoop. Ik meld hem direct. Help je de Friese natuur door invasieve planten te spotten met de SIF-app. Goeie, op het wetter ben ik gek op wien. En Rijn, doch maar net zo volle. We beginnen geheipen! Nu zit ik lekker warm en droog. Terug Kunststof Casino van KKFH op het Jereveen. Verdikke me, dat hier ik wel wat minder kind. Kunststof Casino van KKFH. Een Fries product. Dat is wel sanoffelijk. Je krijgt gratis horn onder mij 31 augustus bij ons van Casino. Haast du extra last van kalkontslag? Bij de Big Green voorkomt kalkontslag en haast heerlijk filteren drinkwater. Het werkt zonder zout, zonder stroom en had geen afweer nodig. Big Green is krekt zo effectief als een traditionele onthudder en verbetert de geur, kleur en smaak van die drinkwater. Voor meer informatie, check op big-green.nl. Hayma, service en auto's, Koninklijke Damstra installatiegroep en Kunststof Kozijnenfabriek Heerenveen. Lokwens je de winnaars van de PC. Een goeie jong. Vanmorgen in we hier en daar een bui en verder nog geregeld de zinnen erbij. Maar die verleen in een beetje on terrein en wie het uit het algemeen beroemd, maar benamen in het maat eerst nog een enkele bui. De west-noordwestenwind wie vlagerig, eerst nog zwak ontmatig, maar in een beetje matig want vrij krachtig boppelaan en soms krachtig in het kustgebied. En troch deze wind vielde de 18 rond 20 graden, soms wel een stukje frisser aan. Nou, jong en vannacht is het voor het grootste part droeg. In de lette nacht begint het bij de kust en IJsselmaardel wellicht te rijden. De wind boppelaan jouwt een wat del en zo zakken de temperatuur daar rond een graad als 14. Nou, morgen zakken de wind wat verder aan en stiet er in de middag nog een zwak ontmatige west-noordwestenwind. Verder zet het spul tussen de zinnen, stapelwolken en buien gewoon terug en warmt het tussen de buien in op rond een graad als 20. En dat is toch enkele graden leger als normaal, want gewoon wij is het zo'n 23 graden. Nou, morgen is het dan weer meest droeg. Vreed en sneeuwen worden 2 dagen, maar lokaal de 9 mm. Want van de Noorse Zee af worden verskaarde steuringskant opstuurd. En bij name op vreed loeken de stevige buien uit, mogelijk maar een klaptonger. En op sneeuwen rijdt het ook geregeld terug. Nou, verder stiet er een stevige noordwestenwind. Wind krijgt 4 en 4 voor Boppelaan, want 6 in het kustgebied. En is het betieren behoorlijk vlagerig. Nou, het bloed fris, maar 18 rond 20 graden. En zo zul je best wel eens kennen dat de simmer het even dreig het. Nou, snij liet het in de middag even droeg te bloeien, maar in de joentijd volgt er alweer een eiersteuring. Tja, en zo liet het de simmer toch wel echt even in een dip te komen, want het bloed fris en we moeten het dus echt van de droege momenten hebben. Een hoffelijke jong verder. Oh, wat een klapper! Oh! We zullen wat nice van. Op alle wedstrijddagen van het SKS-kampioenschap komen wij met de Omroep Friesland Scootje podcast. En de meesten die zeggen nou al, oh, wat een klapper! Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijsma, FB Oranjewoud, Rabobank en Hayma Service en Auto's. En welkom vanuit de Snitsemar. Joet Wittershield bij Ter Henne. Alweer de 4e wedstrijd van het SKS-kampioenschap 2024. Het wedstrijdverslag en het commentaar komt van Djoeke Kroeze. De 14 skippen van de scootjevloot binnen Delstrutsen in Ter Henne van het smelle wetter van de Veenhoop en Jennewaard kunnen nou schild worden op het romme wetter van de Snitsemar. En het publiek zit al clear op de kade. Klassementsleider Jennewaard is op het grote wetter net voortdurend de favoriet. Kenners denken dat het de scootjes van de Lemmer en misschien Grauwjoerd wel in de top draaien zullen. Maar er minder meer kapers op de kust. En de camera die is joert aan boord bij skipper Sietse Brouwer van Jereveen. En dus kunnen we die in detail volgen. En het scootje van Akram het eens 2 skippers aan boord. Johannes Meter, jeder skipper van Huzum, is de adviseur van zijn broer, skipper Pieter Meter.
Nee, ik ben helaas afskipper en ik blow de baas. Maar we doen altijd een overleg. Hè. Dat is toch het hele spelletje. Er zijn 16 man aan boord. En allemaal hebben we wel een mening. Maar als alle 16 man beginnen te praten, dan wordt het een kippenhok. Dus de lijn ben duidelijk. Pieter is skipper, Johannes is adviseur. Wij overleggen en de rest moet volgen. De wedstrijdleider Saskia Westerhof kiest voor een gate. Van de start aan de kant van Terhenne varen de scootjes naar de Boppenboei. En dan gaat het stuurbord om voor de wien richting de gate. En daar mag de skippers dan kiezen hokkerboeien nemen. En dat kan dan weer een heel spannend cruiserak opsmieten. Het is dan ik dringen op de startlinie. Vlak voor het startschot binnen er al meerdere scootjes die het over de linie varen. Dat is het startschot, maar er zijn al 4 volle scootjes over de startlinie. Dan wordt er 2 keer sketten en dat betekent een algehele weromrop. Dan is er gewoon een valse start en moet er opnieuw starten worden. En de scootjes moeten dus weer waarom. Hier aan boord van het JRV. En ik bij de tweede start is het dringen onder start. Boppen in beeld gaat het helemaal mis. We kennen dat het heel goed zien, maar er is een onvaring en er zijn meerdere scootjes bij belutsen. Er moet help komen. Om boord bij JRV wordt geroepen om de gele vlaggen en dat we dienen dat er medische hulp nodig is. Dit is het moment dat het misgaat. En het lijkt erop dat de scootjes van Huzum, Snits en JRV belutsen binnen bij een onvaring. Er komt hulpverlening op gang en de wedstrijd wordt stillijn voor onbepaalde tijd. Voor de tweede start toch blijken dat Snits, Huzum en Jennewaard net weer aan de start komen kennen. Duidelijk is dan dat skipper Jappie Visser een van de verwonden is en ik zie de meter van het Huzumer scootje is verwonnen. Bij de tweede start gaat het ik mis en hier zullen we dan intussen naar de vierde start. Binnen alle scootjes die het onder start verschijnen en het bloot dringen. Want zag je naar Grauw, die passen er helemaal dan net tussen. Er is geen ronde, zo raad je de boei en motten waarom en sluiten dan aan achter het wedstrijdveld. En dan is zelfs de vraag, waar komen er wolvoert uit de start? Nou, dat is in elk geval JRV. En we zullen daar dan ik nog Akrum en Langbar. En dan ben we op naar de Bopperse tonnen. En het lijkt erop dat JRV een goede zaken doet in dat eerste stuk van het cruiserek. De jouw zitten vlak achterom, we zullen daar Langbar en ik de lemmen nog bij. En dan is het de vraag, waar komt er als eerste bij die tonnen? Het lijkt erop dat dat JRV is, maar daarachter de Jouwer en daarachter Akrum. En aan boord bij JRV lijkt het alles onder controle als ze afvaren op die heegste tonnen. Maar daarachter dus de Jouwer en Akrum. En in het rak van de wien is mooi te zien hoe de top 3 aan kop van het veld leidt. En ze binnen dan op wijs naar de gate. En bij die gate mag je skippers kiezen, hokker kansen kiezen. En we zullen zien hoe dat dan uitpakt. In elk geval gaat de Jouwer de ene kant op en JRV de andere kant. En dan is het de vraag, welke tactiek pakt het beste uit? Er is grote concentratie onboord bij JRV en de wien is nog aardig stevig, dus ze moeten er hut voor werken. En hier is het prachtig te zien, daar komen ze van beide kanten. Hier vooraan JRV en bovenin zeggen we de Jouwer. En dan is de vraag waar het de beste kant is. We zeggen snel van dichtbij, de Jouwer hier voor in beeld en JRV daar aan de andere kant. En ze binnen op wijs naar de tonnen en dan is de grote vraag, waar komt er als eerste aan? En dat is JRV. Zij lezen nog een kop van de wedstrijd, maar Jouwer draait wel heel dichtbij. Daar gaan de nummers 1 en 2 van de wedstrijd op dit moment. En intussen is Grauw het een aardige opmars maken. Zij hier nog eens een valse start, maar binnen intussen van het laatste plak opklommen naar een zegde plak op dat stuit in de wedstrijd. En het bloot een mooie zielerij daar op de Snitse Maar.
Er binnen nog flinke vlagen en zo nou dan gaat het dan ook lekker scheef. De wisseling van de wacht die bad dan in het kruisrak naar de gate. De slag van de Jouwer liep het beter. En ja, Heerenveen verliest een plak en het is skipper Rinus de Jong van de Jouwer die de koppositie oorneemt. En Heerenveen maakt dan dus in de achtervolging. En dan is de vraag, waar is de nummer 3? Die verschijnt hier in beeld. Het derde plak is intussen oornom terug de Lemmer. Dus we krijgen dan de Jouwer op 1, Heerenveen op 2 en Lemmer als derde je mooi achter elkaar daar op de Snitse Mar. Intussen laat de finish er ook al in. De strijd is duidelijk strijden. De Weens kan de Jouwer net meer omgaan. Er is ook al een flink gat, maar de nummer 2 nou, Heerenveen. En dus ben de Jouwers dus uit de schroeven. Zij zijn de grootste winnaar van de vierde wedstrijd. Heerenveen hebben dus de nummer 2 en de Lemmer maakt het de top 3 compleet. Ja, machtig hé. Godverdikke, wat een wedstrijd jong. Helemaal geweldig. Nou, ging dus eerst achter Heerenveen hoor, uiteindelijk heeft de beste voorbij gaan. Hoe heeft dat dien? Nou ja, wederom eigenlijk hetzelfde als op Grauw. Het is een wedstrijd wisselt. En nou, Heerenveen gaat de voet naar die oren. En daar gingen wij achter. Wij gingen vaak naar de orenboy van de gate. En toen, ja, toen ging het al. En waarom denk ik van, ik ga er een heger. Ja, dus ja, dat is fantastisch. Wat een mooie wedstrijd. Mooi voor u dat we het tweede plakje pakt en ik denk ik dit verzinnen. Prima. De begon is als eerste is een supermooie start. Wie het dreig om jou achter die te horen? Nou, die tweede loop, toen kozen zij wat een gunstigere kant. En nou ja, wij hebben eigenlijk die loop, de stuurboot, boeien, hebben we hem eigenlijk net een moment goed te horen. En dat was wel jammer. Toen konden ze het pakken. Maar dat is een wedstrijd. Dat dient zij goed. Ja, Rinus de Jong met het jouwste scootje de Oorl thuis wint dus zijn tweede wedstrijd. En dat is heel knap, Gele. 12 van de fjouwen winnen. Ja, dat is heel best. Heel best. Zeker vanaf het begin erbij. Goeie start, goede slagen, goed in de trim. Dus ja, terug de winnaar voor Joert. Ja, hij zei het van, ik hoop dat ze mij nog heel lang bezetten als een outsider. Als een underdog. Maar dat is hij net meer, hè? Nee, dat denk ik net. Zeker als je twee keer een vliegende start hebt en die beide winnen, dan ben je zeker geen underdog meer. En dat is zeker een van de favorieten. Maar ja, dat ben je, ja. Dat ben je meer. Dat ben je meer, ja. Ja, nou, Jenna wordt een snits door met mij, dat denk je dan even gewoon. Dus dat is wel een beetje tekken hoe die wedstrijd. Maar alle lof voor Rinus en zijn bemanning. Want die had gewoon heel goed in. Ondanks dat ze heel lang wachten moesten, hebben we nog 2 uur op het wetter. En dan zo'n start en zo'n wedstrijd zielen, echt heel goed. Het is wel een slijtageslag met het dan, hè? Voor die bemanning. Ja, ik koest het zeker zien. Zeker in het laatste deel van de wedstrijd bij die onderton. Er weer net één skip meer bij die het zeiler op tijd bij hier. En wat Roelof ik zei, eigenlijk was bij die ton al onder de wiel lezen. Maar dat is fysiek gewoon onmogelijk dan om dat nog voor elkaar te krijgen. En dat zegt het bij alle halve die nog in de wedstrijd winnen, daar slagen dat net om het op tijd rond te krijgen. Ja, en hebben ze mij de finish lang waar. Die gaat nou hoe de finish in. Maar nog even hoe die start. Want het was natuurlijk een vreemde situatie. 4 keer, 3 keer koert net terug in. De 4e keer wie het wel bingo. Maar doet ze Grauw helemaal mis? Ja, voor de start positioneren ze zich al wat link boven het startskip. Eigenlijk op een lijn, in lijn met de startlijnen. Maar ja, de lijn nog gehoord. Zuidwest ook al leiden nog. Daar kwam ze nog krak voor Del. En toen moeten ze hem ertussen prikken bij Lemmer en het bovenste tontje. Nou ja, daar weer net genoeg rond. Hè. Dus ja, iets te gretig. En Jasper houden dat gatje dicht. Ja, we moesten oer de tonnen, of 10 tonnen gewoon een rondje draaien samen met de Zuidwest ook. Ja, en dan moet je achterom beginnen. We hadden we eventjes de duitslag op kaart. Op het eerste plak de Oereltuus van de Jouwer, Rinus de Jong. Hij eindigt hier als allereerste voor Heerenveen. Dan op het derde plak de Lemmer, Akrum. Heel knap nog het 5e plak, na die valse start van Grauw. Wordt zijn eindigt op plak 9 en dan Langwaar. En op het 11e plak is het dan de hele mannen. En we eindigen bij plak 11. Ja, dat is wat raar. Want normaal splitsen binnen er altijd 4. Maar ja, die oorentrijskoetjes, Huzum, Snits en Jennewoord, die binnen het van start gaan. En dat is toch wat een tekken hoe deze wedstrijd.
Nou ja, zeker. Zeker wat Sitsen krijgt ik verteld. Hè. Ik ben hun onboord gewonnen. Nou ja, Jappie die dan naar het ziekenhuis ging. Wel bij kennis gelukkig. Ja, goede berichten tijdens de wedstrijd. Maar ja, er was een tacken die door zijn wedstrijd heen hing. Klassementsleider die aan de woord die er net bij is. Gelukkig terug averij en net terug persoonlijk letsel. De opsteker is steken. Ja, nou ja, dat is op zich wel te repareren. Maar hopelijk is met name bij het bemanningslid van Sitsen bij Heerenveen en met Jappie van Snits. Nou, hopelijk herstelt dat wel goed. Goed zo. Nou, laten we positief afsluiten, Gele. Want ja, het heeft een hele lange middag geweest. Net alleen nog voor de scootjes en voor de bemanning, maar ook voor u. Maar we hebben allemaal wel nog een hele mooie zielerij, Sjoen. Eerlijk is eerlijk. Ja, nou, ja, zeker. Prachtige zielerij, mijn prachtige baan. Ik heb verder een stuk, laat er mooi in. Zit toch wel een gijp in en een koers kiezen. Ton verslepen ze nog wat. En ik denk net dat jouw enig pas het laatste rakje dat ze echt gerust zielt. Hè? Dat ze, want de spanning zit er nog steeds. Welke tonnen maar we nemen en ik pak dat dan goed uit. Nou, bij een Kramer had het goed uitzocht. Dwong Heerenveen dan naar de oren. En daardoor konden ze zeker in het lijst doen, konden ze de goede keuzes maken. En ja, prachtige wedstrijd en vol op street. En heel mooi om te zien. We hebben jouw wedstrijd nog een keer. Hier dus op Terhenne morgen. Dan zullen we op de Langwaardewiel. Dan gaan we machinaal naar Langwaard. Voor u zit het hele circus naar Langwaard. Ik zou zeggen, graag ont morgen. Dag. Dit programma waard mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rasma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Service en Auto's. Haima Service en Auto's, Koninklijke Damstra Installatiegroep en Kunststofkozijnenfabriek Heerenveen lokken de winnaars van de PC. Bjusterbaarlijke opbromming. Bennerie de boer, goed en het joer. Niveau Isolatiezorg. Uw specialist voor het deskundig verwijderen en aanbrengen van spouwmuurisolatie, vloerisolatie en dakisolatie. Wij bieden u hiermee het hoogste rendement en comfort. Kijk voor meer informatie op niveauisolatiezorg.nl. Tijd voor een nieuwe outfit? Kom dan naar nieuwnieuw.com Herenmode in Dronrijp. Herenmode van bekende merken, 3 koopavonden en parkeren voor de deur. Nieuwnieuw.com, de aanbieder van herenmode. Met de wind in de haren en de kracht van ambitie in de zeilen. Skippers van de SKS, zeil naar succes. Van der Let & Partners Marketing en Webdevelopment. Krutske co-sponsor SKS. Het is sale bij nieuwnieuw.com Herenmode. 40, 50 en 60% korting op de zomercollectie. Nieuwnieuw.com, de aanbieder van herenmode. Welkom en goed dat je er bent. Want het is weer sale bij Wem Boulevard Ietsma. Bij kwartings ontwal 20%. 20.000 kantenmeters, tafels, stoelen, banken, bedden en nog volle meer. Zo'n soort kwarting, daar krijg je energie van. Sale bij Wem Boulevard Ietsma in de Peen. Feest op het Sjoekalon. De winnaars van de 172e PC binnen bekend. En drokte in Snits, daar wordt alles klaarmaken voor de start van de Snitswieken. Goejoe, dit is Friesland Joet, mooi het nieuws van Baasdie 30 juli. Het parcours van Matten Bergsma, Hessel Postma en Pieter-Jan Leijenaar is de winnaar van de 172e PC. In de finale binnen ze te sterk voor Gert-Anne van der Bos, Teke Triemstra en Erwin Zielstra. Het is net gewoon. Goh, dit is echt ongelooflijk. Oh jee. Ja, ongelooflijk is je haast foutloos in die finale. En Je wint foutloos. dit is ongelooflijk. Dit is echt ongelooflijk. Ja, Maarten zit als een vorst op te staan hier. En dan win je 4-0 van Bos. Dit is ongelooflijk. Net normaal. Ja, Hoe is dat om op Zandwier een PC te winnen, Maarten? Nou, dat scheelt een heel soort spanning. Dat wordt heel hard. Op 4-0 dan, ja, je weet dat ze er altijd overom kunnen komen, maar dat weet je toch. Maar ja, 4-0, fantastisch gong, alle draaien. Ja, net normaal. Daalt het besef al een beetje? Nou, eigenlijk dan net, ik snap er helemaal geen reet van.
Maar ik keer die finale zelfvliegend, man. Jezus. Dat vind je net normaal. Trek of voel alles even samen van het hele seizoen. Godverdomme. Lekker, hè? Oh, man. Jongen. Maat, nee, geweldig op te slaan, jongen. Die sloeg ze om en herselijk, jongen. En dan doe ik mijn dinkie maar wat. Dat is toch geweldig, man. De koning van de 122e PC is Matten Bergsma. Ook wees hier, hè? Muziek, merken en volop gezelligheid. Snits maakt het hem op voor de Snits Wieken. Vreed zet de 88e editie uit. We hebben een hartstikke goed dagprogramma. Waarbij er eigenlijk elke dag wel wat te beleven valt. Met hele leuke dingen. Hè? De rubberbootrace, yoga, cultuur, hardzeilbraderie, volleybal. Dat is nieuw dit jaar. Heel erg leuk. En dan hebben we speciaal een prikkelvrije middag. En op vrijdag hebben we nog het slotconcert. En net alleen ging de binnenstad weer druk werken. Ik op het starteiland binnen de taarriedingen in volle gang voor de zielwedstrijden op de Snitsermar. Aanmeldingen die zijn fors binnengestroomd dit jaar. Ja, en dat vraagt natuurlijk ook van het hele team hier op het eiland in het gereed maken weer veel werk. De plekken voor de jollen om te stallen, de haven klaargemaakt. En hier het hele festivalterrein is ook volop in voorbereiding. Ook de horeca in Snits en op het starteiland maakt het hem klaar voor een drokke weekend. We zijn een heel eind. We zijn met de laatste voorbereidingen bezig. En als alles doorgaat, dan verwachten we, als alles gaat zoals het nu gaat, verwachten wij morgenavond al klaar te zijn. Het hoofddoel is natuurlijk het zeilen en alles wat er op het water gebeurt. Maar daaromheen een hapje en een drankje is voor de mensen wel heel belangrijk en ook voor het vermaak. En is dit jullie eerste keer hier in Sneek? Ja, we gaan eigenlijk heel vaak naar Friesland toe. En dan gaan we 1 keer om de 4 jaar naar Engeland. Want waar komen jullie vandaan? Rotterdam. Wat vinden jullie het leukste aan zeilen? Gewoon dat je op het water bent en dat het soms ook wild is. Dus dat je dan avontuur hebt. En die avonturen en huddewien is ik weet de organisatie ophopend en ik verwacht het. Het wordt denk ik een evenement met veel wind. Dus het zal spectaculair zeilen worden. Vanuit het Van Roender is er hier een heel festival opgetuigd. Dus ook aan de wal veel muziek en vertrouwd feest. En dat vertrouwde feest kan de week verwacht zien de binnenstad van Snits. Wij zijn bezig met het verbreden van de Sneekweek. Ook om te zorgen dat we dan meer publiek kunnen bergen. En zo proberen we voor iedereen die hier naar Sneek toe komt of in Sneek woont, dat er in elk geval een programma is wat je leuk vindt. En dat je jezelf kan herkennen in de Sneekweek. Oudevoorwerpenziekje en Sjen hokker soort groen het is. Een weekenlang om de ziekje-archeologen verskaten plakken op het Ameland. Dit om de baaien beter beschermen te kunnen. We doen archeologisch onderzoek in de dorpen Holm en Buren. En dat doen we omdat we een archeologische kaart van het eiland willen maken. En dat is een kaart waarop we aangeven waar archeologische resten verwacht worden, zeg maar. En door dat goed op kaart te zetten kunnen we die goed beschermen. En kunnen we ook bij toekomstige nieuwbouwprojecten en plannen daar rekening mee houden, zeg maar. Jouke Take is een van de archeologen die aan het werk is op het eiland. We gaan eigenlijk op 1 punt zetten we de boor in de grond. Dan boren we best wel diep. En dan kijken we naar de verschillende lagen, die noteren we. En dan gaan we 50 meter verderop weer een boring zetten op dezelfde manier. En al die gegevens die worden aan het eind op een kaart gezet. En dan kunnen we wat zeggen over de verschillende bodems op de verschillende plekken. Ook de bewoners van het eiland mochten even zien bij het werk van de archeologen. Vroeger waren hier 4 eilandjes en later 3. En nu is het 1 eiland. En hoe dat allemaal tot stand gekomen is, dat is natuurlijk heel interessant. En dat vind ik heel mooi om dat te weten. Aan het eind van de week hopen we veel meer te weten over de verschillende bodems in en rondom de dorpen. Om eigenlijk de kaart veel gedetailleerder te kunnen maken waar we wel en niet archeologie kunnen verwachten hier. Het simmersintje, wat fietsers en je zit er lekker bij. Ja, maar dacht je dan? Dat mag we toch ik ha? Het is beter dan het rijwetter waar we een beetje hier in ieder geval. Een paar dagen na de Tour de France vindt in Sruusteveen alweer het volgende hutfietsevenement plak. De profronde. Als je 21 etappes, weet ik veel, 150 tot 180 kilometer in de benen hebt en dan 2 dagen rust en dan hier weer staat. Ja, ik vond het bizar. Hoe mooi is het dat de tourhelden hier zo dichtbij zijn? Ja, dat is fantastisch. Ja, heel mooi.
Ja, leuk. Heel mooi. Ja, wanneer is er te fan, dus... en ik moet zeggen, in 21 graden, we al iets sponderen, dus... voor dan meer, dat hij een net. Er staan een tal grote naam onder start. Een van Harren is de Italiaan Jonathan Milan. Hij is de winnaar van de gele trui in de Tour de France. I'm really happy to be here. Nice to do some underneath races of the Tour. Een oren toertopper is Timon Aresman. Een paar dagen geleden won hij nog zijn tweede etappe in de Tour. Nu viert hij zijn volgende succes. Hij wint de profronde van Srusterveen. Het is vooral hartstikke leuk om de Nederlandse fans te zien en wat mijn etappe-overwinningen teweeg hebben gebracht. Dus ja, ik vind het hartstikke leuk om hier te zijn en het enthousiasme van alle mensen te zien. Timon Aresman! Het scootje van de Jouwer, maar skipper Rinus de Jong, had zijn tweede duivelwinning pakt dit SKS-kampioenschap. Dat baadde op het wetter van Ter Henne. De eerste start van de wedstrijd wie al geheel valsk. Bij de tweede start keert Hyundai mis. Het scootje van Huzum kan met meerdere orenscootjes in onervaring. Daarbij reiken meerdere mensen verwoenen. Er zitten scootjes op elkaar. Oh. Gele vlag jaren erop. Dat betekent dat het een gewonde is. Een gele vlag is een gewonde. Oei. Drie scootjes verlierten het wedstrijdwetter. Huzum, Snits en klassementsleider Jenne Wout. Hoe het krijgt komt met de punten van de uitvallen skippen is nog net bekend. Daar is Uzen. Wat is er mooi onder PC? Alles. Ja. Dat je hem ooit voor het laatst mooi doet. Oh, mijn huid doet voor het laatst mooi. Ik vind het gewoon prachtig. Traditie, de gezelligheid. Hartstikke mooi. En het is wel gewoon een hele leuke dag. Is het nog een beetje spannend, hè? Nou, ik let net heel goed op. Ik ben een grote liefhebber natuurlijk en vrijwilliger. Hè? Krijgen we nog een mooie pet van die? Nou, joh, hebben we nog een mooie pet, hoor. En mijn maat. Hier, die had de kele hollen. En nou was de zinneklep. Ja. Nou, ik zie dat je hele leuke zonneklepjes hebt. En die wilt u graag hebben? Nou, heel graag, Lennart, natuurlijk. Ik moet zo'n ding hebben van mijn man. Nou, ik wil graag een klep. Want mijn vriendin die heeft mijn petje. Meer van deze video's binnen te zien op de website, in de app en op de socials. Dit wie Friesland Joet. Ik wens je jou een noffelijke joen. Haima, service en auto's, Koninklijke Damstra installatiegroep en Kunststof Kozijnenfabriek Heerenveen. Lokwens je de winnaars van de PC. Tijd voor een nieuwe outfit? Kom dan naar nieuwnieuw.com Herenmode in Dronrijp. Herenmode van bekende merken, 3 koopavonden en parkeren voor de deur. Nieuwnieuw.com, de aanbieder van herenmode. Welkom. Welkom in mijn holle. Een holle vol oortinkers. De meesten had ik 60 jaar lang van me houden, wachtend op de stap in het licht. Misschien is het net te laat om het nog eens te dealen. Ja, misschien mag ik het eens dealen. Maar die. 2 minuten voor aanvang. Het is sale bij nieuwnieuw.com Herenmode. 40, 50 en 60% korting op de zomercollectie. Nieuwnieuw.com, de aanbieder van herenmode. Een goeie jong. Vanmorgen in we hier en daar een bui en verder nog geregeld de zinnen erbij. Maar die verleen in een beetje on terrein en wie het uit het algemeen beroen, maar benamen in het noordeerst nog een enkele bui. De west-noordwestenwind wie vlagerig, eerst nog zwak ontmatig, maar in een beetje matig want vrij krachtig boppelaan en soms krachtig in het kustgebied. En troch deze wind viel de 18 rond 20 graden, somtijden wel een stukje frisser aan.
Nou, jong en vannacht is het voor het grootste part droeg. In de lette nacht begint het bij de kust en IJsselmaardel wellicht te regnen. De wind jouwt een wat del en zo zakken de temperatuur daar rond een graad als 14. Nou, morgen zakken de wind wat verder aan en stiet er in de middag nog een zwak ontmatige west-noordwestenwind. Verder zet het spul tussen de zinnen, stapelwolken en buien gewoon terug en warmt het tussen de buien in op rond een graad als 20. En dat is toch enkele graden lager als normaal, want gewoon wij is het zo'n 23 graden. Nou, morgen is het dan weer meest droeg. Vreed en sneeuwen worden 2 dagen, maar lokaal de 9 mm. Want van de Noorse Zee af worden verskaarde steuringshuiskant opgestuurd. En met name op vreed loeken de stevige buien uit, mogelijk maar een klaptonger. En op sneeuwen rijdt het ook geregeld terug. Nou, verder stiert er een stevige noordwestenwind. Wind krijgt 4 en 4 voor Boppelaan, rond 6 in het kustgebied. En is het betieren behoorlijk vlagerig. Nou, het bloed fris, maar 18 en 20 graden. En zo zul je best wel eens kennen dat de simmer het even dreig het. Nou, snij liet het in de middag even droeg te bloeien, maar in de joentijd volgt er alweer een eiersteuring. Tja, en zo liet het de simmer toch wel echt even in een dip te komen, want het bloed fris en we moeten het dus echt van de droege momenten hebben. Een hoffelijke jong verder. Oh, wat een klapper! Oh! We zullen wat nice van. Op alle wedstrijddagen van het SKS-kampioenschap komen wij met de Omroep Friesland Scootje podcast. En de meesten die zeggen nou al... Oh, wat een klapper! Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijsma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Service en Auto's. En welkom vanuit de Snitsemar. Joet Wuttershield bij Ter Henne. Alweer de 4e wedstrijd van het SKS-kampioenschap 2024. Het wedstrijdverslag en het commentaar komt van Djoeke Kroeze. De 14 skippen van de scootjevloot binnen Delstrutsen in Ter Henne van het smelle wetter van de Veenhoop en Jennewaard kunnen nou schild worden op het romme wetter van de Snitsemar. En het publiek zit al clear op de kade. Klassementsleider Jennewaard is op het grote wetter net voortdurend de favoriet. Kenners denken dat het de scootjes van de Lemmer en misschien Grauwjoerd wel in de top draaien zullen. Maar er minder meer kapers op de kust. En de camera die is joerd aan boord bij skipper Sietse Brouwer van Heerenveen. En dus kunnen we die in detail volgen. En het scootje van Akram het eens 2 skippers aan boord. Johannes Meter, jerdere skipper van Huzum, is de adviseur van zijn broer, skipper Pieter Meter. Nee, ik ben helaas als skipper en ik blijf de baas. Maar we doen altijd een overleg. Dat is toch het hele spelletje. Er zijn 16 man aan boord. En allemaal hebben we wel een mening. Maar als alle 16 man beginnen te praten, dan wordt een kipperhok. Dus de lijn ben duidelijk. Pieter is skipper, Johannes is adviseur. Wij overleggen en de rest moet volgen. De wedstrijdleider Saskia Westerhof kiest voor een gate. Van de start aan de kant van Ter Henne varen de scootjes naar de Boppenboei. En dan gaat het stuurbord om voor de wien richting de gate. En daar maken de skippers dan kiezen hokkerboeien nemen. En dat kan dan weer een heel spannend cruiseraak opsmieten. Het is dan ik dringen op de startlinie. Vlak voor het startschot binnen er al meerdere scootjes die het over de linie varen. Dat is het startschot. Maar er zijn al 4 volle scootjes over de startlinie. Dan wordt er 2 keer sketten en dat betekent een algehele weromrop. Dan is er gewoon een valse start en moet er opnieuw starten worden. En de scootjes moeten dus weer waarom. Hier aan boord van het Heerenveen. En ik bij de tweede start is het dringen onder start. Boppen in beeld gaat het helemaal mis. We kennen dat het heel goed zien, maar er is een onvaring en er zijn meerdere scootjes bij belutsen. Er moet help komen. Om boord bij Heerenveen wordt roepen om de gele vlaggen en dat we dienen dat er medische hulp nodig is. Dit is het moment dat het misgaat. En het lijkt erop dat de scootjes van Huzum, Snits en Heerenveen belutsen binnen bij een onvaring. Er komt hulpverlening op gang en de wedstrijd wordt stillijn voor onbepaalde tijd.
Voor de tweede start toch blijken dat Snits, Huzum en Jennewaard net weer aan de start komen kennen. Duidelijk is dan dat skipper Jappie Visser een van de verwonnen is. En ik zie de meter van het Huzumerscootje is verwonnen. Bij de tweede start gaat het ik mis en hier zullen we dan intussen naar de vierde start. Binnen alle scootjes die het onder start verschijnen en het bloot dringen. Want zeg je naar Grauw, die passen de helm dan net tussen. Er is geen ronde, zo raad je de boei en motten waarom en sluiten dan aan achter het wedstrijdveld. En dan is zelfs de vraag, waar komen er Wolfwood uit de start? Nou, dat is in elk geval Jereveen. En we zullen daar dan ik nog Akrum en Langbar. En dan ben we op naar de Bobberse tonnen. En het lijkt erop dat Jereveen goede zaken doet in dat eerste stuk van het cruiserek. De jouw zitten vlak achterom, we zullen daar Langbar en ik de Lemmer nog bij. En dan is het de vraag, waar komt er als eerste bij die tonnen? Het lijkt erop dat dat Jereveen is, maar daarachter de Jouwer en daarachter Akrum. En aan boord bij Jereveen lijkt het alles onder controle als ze afvaren op die heegste tonnen. Maar daarachter dus de Jouwer en Akrum. En in het rak van de wien is mooi te zien hoe de top 3 aan kop van het veld leidt. En ze binnen dan op wijs naar de gate. En bij die gate mag je skippers kiezen, hokker kansen kiezen. En we zullen zien hoe dat dan uitpakt. In elk geval gaat de Jouwer de ene kant op en Jereveen de andere kant. En dan is het de vraag, welke tactiek pakt het beste uit? Er is grote concentratie onboord bij Jereveen en de wien is nog aardig stevig, dus ze moeten er hut voor werken. En hier is het prachtig te zien, daar komen ze van beide kanten. Je vooraan Jereveen en bovenin zeggen we de Jouwer. En dan is de vraag waar het de beste kant is. We zeggen snel van dichtbij, de Jouwer hier voor in beeld en Jereveen daar aan de andere kant. En ze binnen op wijs naar de tonnen en dan is de grote vraag, waar komt er als eerste aan? En dat is Jereveen. Zij lezen nog een kop van de wedstrijd, maar Jouwer draait wel heel dichtbij. Daar gaan de nummers 1 en 2 van de wedstrijd op dit moment. En intussen is Grauw het een aardige opmars maken. Ze hier nog eens een valse start, maar binnen intussen van het laatste plak opklommen naar een zegde plak op dat stuit in de wedstrijd. En het bloot een mooie zielerij daar op de Snitse Maar. Er binnen nog flinke vlagen en zo nou, dan gaat het dan ik lekker scheef. De wisseling van de wacht die bad dan in het cruiserak naar de gate. De slag van de Jouwer liep het beter. En ja, Jereveen verliest een plak en het is skipper Rinus de Jong van de Jouwer die de koppositie oorneemt. En Jereveen mat dan dus in de achtervolging. En dan is de vraag, waar is de nummer 3? Die verschijnt hier in beeld. Het tweede plak is intussen oornom terug de Lemmer. Dus we krijgen dan de Jouwer op 1, Jereveen op 2 en Lemmer als derde je mooi achter elkaar daar op de Snitse Maar. Intussen laat de finish er ook al in. De strijd is duidelijk strijden. De Weens kan de Jouwer net meer omgaan. Er is ook al een flink gat, maar de nummer 2 nou, Jereveen. En dus ben de Jouwers dus uit de schroeven. Zij zijn de grootste winnaar van de vierde wedstrijd. Jereveen hebben dus de nummer 2 en de Lemmer maakt het de top 3 compleet. Ja, machtig hè. Godverdikke, wat een wedstrijd jong. Helemaal geweldig. Nou, ging dus eerst achter Jereveen hoor, uiteindelijk heeft de beste voorbij gaan. Hoe heeft dat dien? Nou ja, wederom eigenlijk hetzelfde als op Grauw. Het is een wedstrijd bezield. En nou, Jereveen gaat de voet naar die oren. En daar gingen wij achter. Wij gingen vaak naar de orenboy van de gate. En toen, ja, toen ging het al. En waarom denk ik van, ik hoor er een heger. Ja, dus dat is fantastisch. Wat een mooie wedstrijd. Mooi voor u dat we het tweede plakje pakt en ik denk ik doe het verzinnen. Prima.
De begon is als eerste is een supermooie start. Wie het dreig om jou achter die te horen? Nou, die tweede loop, toen kozen zij wat een gunstigere kant. En nou ja, wij hebben eigenlijk die loop, de stuurboot boeien, hebben hem eigenlijk net een moment goed gehouden. En dat was wel jammer. Toen konden ze pakken. Maar dat is een wedstrijd, hè? Dat dient zij goed. Ja, Rinus de Jong met het jouwste scootje de Oorl thuis wint dus zijn tweede wedstrijd. En dat is heel knap, Gele. 12 van de fjouwen winnen. Ja, dat is heel best. Heel best. Zeker vanaf het begin erbij. Goeie start, goeie slagen, goed in de trim. Dus ja, terug de winnaar voor Joert. Ja, hij zei het van, ik hoop dat ze mij nog heel lang bezetten als een outsider. Als een underdog. Maar dat is hij net meer, hè? Nee, dat denk ik net. Zeker als je twee keer een vliegende start hebt en die beide winnen, dan ben je zeker geen underdog meer. En dat is zeker een van de favorieten. Maar ja, dat ben je, ja. Dat ben je meer. Ja, nou, Jenna wordt een snits door met mij, dat denk je dan even gewoon. Dus dat is wel een beetje tekken hoe die wedstrijd. Maar alle lof voor Rinus en zijn bemanning. Want die had gewoon heel goed in. Ondanks dat ze heel lang wachten moesten, hebben we nog 2 uur op het wetter. En dan zo'n start en zo'n wedstrijd zielen, echt heel goed. Het is wel een slijtageslag met het dan, hè? Voor, ja, benamen, ja, voor die bemanning. Ja, ik koest het zeker zien. Zeker in het laatste deel van de wedstrijd bij die onderton. Er weer net één skip meer bij die het zeiler op tijd bij hier. En wat Roelof zei, eigenlijk was bij die ton al onder de wiel lezen. Maar dat is fysiek gewoon onmogelijk dan om dat nog voor elkaar te krijgen. En dat zegt het bij alle halve die nog in de wedstrijd winnen, daar slagen dat net om het op tijd rond te krijgen. Ja, en volgens mij de finish lang waar. Die gaat nou hoe de finish in. Maar nog even hoe die start. Want het was natuurlijk een vreemde situatie. 4 keer, 3 keer koert net terug in. De 4e keer wie het wel bingo. Maar doet ze grauw helemaal mis. Ja, voor de start positioneren ze zich al wat link boven het startskip. Eigenlijk op een lijn, in lijn met de startlijnen. Maar ja, de lijn nog gehoord. Zuidwest ook leiden nog. Daar kwam ze nog krak voor Del. En toen moeten ze hem ertussen prikken bij Lemmer en het bovenste tontje. Nou ja, daar weer net genoeg rond. Hè. Dus ja, iets te gretig. En Jasper houden dat gatje dicht. Ja, we moesten oer de tonnen, of 10 tonnen gewoon een rondje draaien. Samen met de Zuidwest ook. Ja, en dan moet je achterom beginnen. We hadden de uitslag, hadden we eventjes de duitslag op kaart. Op het eerste plak de Oerl thuis van de jouwer, Rinus de Jong. Hij eindigt hier als allereerste voor Jereveen. Dan op het 3e plak de Lemmer, Akrum. Heel knap nog het 5e plak, naar die valse start van Grauw. Wordt zijn eindigt op plak Njoggen en dan Langwaar. En op het 11e plak is het dan de hele mannen. En we eindigen bij plak Olver. Ja, dat is wat raar. Want normaal splitsen binnen er altijd 4. Maar ja, die horen treiskoetjes, Huzum, Snits en Jennewoord, die binnen net van start gaan. En dat is toch wat een tekken hoe deze wedstrijd. Nou ja, zeker. Zeker wat Sitse krijgt verteld. Hè. Ik ben hun boord gewonnen. Nou ja, Jappie die dan het ziekenhuis ging. Wel bij kennis gelukkig. Ja, goede berichten tijdens de wedstrijd. Maar ja, er was een tekken die door zijn wedstrijd heen hing. Klassementsleider Jan Woord die er net bij is. Gelukkig terug averij en net terug persoonlijk letsel. Ja, de opsteker is steken. Ja, nou ja, dat is op zich wel te repareren. Maar hopelijk is met name bij het bemanningslid van Sitse bij Jereveen en met Jappie van Snits. Nou, hopelijk herstelt dat wel goed. Goed zo. Nou, laten we positief afsluiten, Gele. Want ja, het heeft een hele lange middenwest. Net alleen nog voor de scootjes en voor de bemanning, maar ook voor u. Maar we hebben allemaal wel nog een hele mooie zielerij, Sjoen. Eerlijk is eerlijk. Ja, nou, ja, zeker. Prachtige zielerij, mijn prachtige baan. Ik heb verder een stuk, laat er mooi in. Er zit toch wel een gijp in en een koers kiezen. Ton verslepen ze nog wat. En ik denk net dat jouw enig pas het laatste rakje dat ze echt gerust zielt. Hè? Dat ze, want de spanning zit er nog steeds. Welke tonnen maar we nemen en ik pak dat dan goed uit. Nou, bij een Kramer had het goed uitzocht. Dwong Jereveen dan naar de oren. En daardoor konden ze zeker in het lijst doen, konden ze de goede keuzes maken. En ja, prachtige wedstrijd en vol op strijd. En heel mooi om te zien. We hebben jouw wedstrijd nog een hier dus op Terhenne morgen. Dan zien we op de Langwaarde wereld. Dan gaan we machinaal naar Langwaard. Voor u zit het hele circus naar Langwaard. Ik zou zeggen, graag ontmoeten. Dag. Dit programma waard mij mogelijk maken door Bouwgroep Dijkstra de Rasma, FB Oranjewoud, Rabobank en HMA Service en Auto's. Snits maakt hem kleer voor de Snitswieken. De tarriedings zijn in volle gang.
En Serhuisterveen kan tevreden waarom zien op een mooie profronde. Dat en meer nice dadelijks in Friesland Youth. De enige echte meubelopruiming van Noord-Nederland vind je bij Woonvoordeel de Vrede op een Jouwer. De allermooiste banken, eethoeken, wandmeubels, relax voor thuis, maar ook boxsprings en matrassen gaan no voort, maar echte kwattings, wel 70%. Woonvoordeel de Vrede, transportwijzandje op een Jouwer. Van Nuyen uit Makken is neer te volle. Ze had een prongstikje voor Else Holle. Kom ek naar Itzenga Meubelen in Oosterbierum. Een van Frieslands grootste meubelzaken. Daar vind je de mooiste meubels en sleepkamers. Itzenga staat voor jong, trendy en klassiek. Mathieu klasse meubels ha, ga dan naar Itzenga. Deze simmer scoor je bij Wijmahaarden in de Westreen warme deals. Ontwol 15% korting op hout en 10% op pelletkachels. Pak die simmervoordeel en kom gauw del. Mathieu klasse meubels ha, ga dan naar Itzenga. Itzengameubelen.nl. Welkom. Welkom in mijn holle. Een holle vol oortinkers. De meesten had ik 60 jaar lang van me houden, wachtend op de stap in het licht. Misschien is het net te laat om het nog eens te dealen. Ja, misschien mag ik het eens dealen. Maar die. 2 minuten voor aanvang. De Omroep Friesland cultuuragenda van deze week. Op steun 2 augustus kennen je een gezellige dag voort naar de Friese Tuurgienders in combinatie met de Grutter Paard- en Landlevenfair bij Manege Gastelaan in Harig. Van een nijdij ontstijing lijf. Blim je op het Dodenfestival in Wakkerveen. Maar onder andere De Kast, Pauke, Fiji's en drukwerk. 14, 15 en 16 augustus. Tickets op dodenfestival.nl. Wil je jou ook adverteren? Neem dan contact op met Omroep Friesland Reclame. Met de wind in de haren en de kracht van ambitie in de zeilen. Skippers van de SKS, zeil naar succes. Van de Let Partners Marketing en Webdevelopment. Krutske co-sponsor SKS. Welkom en goed dat je er bent. Want het is weer sale bij Wem Boulevard Ietsma. Met kwartings ontwal 20%. 20.000 kantenmeters, tafels, stoelen, banken, bedden en nog volle meer. Zo'n soort kwarting, daar krijg je energie van. Sale bij Wem Boulevard Ietsma in de Peen. Haima, Service en Auto's, Koninklijke Damstra Installatiegroep en Kunststof Kozijnenfabriek Heerenveen. Lokwens je de winnaars van de PC. Dit programma wordt mij mogelijk maken door Haima Service en Auto's, Koninklijke Damstra Installatiegroep en Kunststof Kozijnenfabriek Heerenveen. De 172e PC zit erop op deze 30 juli 2024. De winnaars binnen bekend, de koning is bekend. De finale die gaat tussen het betoer van Matten Bergsma, Hessel Postma, Pieter Jan Leijenaar en dat van Gert-Anne van der Bos, Teke Triemstra en Erwin Sielstra. En die finale die lieten we je nog een keer zien, maar alles erop en erom. Het applaus van de traditionele wave door het stadion van de Tjoekelaan. En de eerste slag is daar van de stylist in Mantrum. En hij begint wat hij elke keer is die de omloop hiervoor mijn bal. Goh, ik zie het eigenlijk een bijna wel, want volgens mij sloeg hij een stuk of 4 of zo'n keer de bal, de eerste bal in het eerst moeten. Ja. Nou ja, nou ik.
En mocht je letter inskekelen en denken, hé, ze hebben toch altijd oren shirts aan. En waarom is het nou oranje in wit, oranje, wit? Nou, dat had de krijgen, maar zoals je dit al op het shirt. 80 hier. Vrijheid van Friesland. En er zit vanzelf de Maple Leaf op het teken van de Canadese vlag. Dit is in. Dat wordt tevens gelijk een collectors item, denk ik. Dat shirt? Ja. Zullen ze die, ja, misschien wel het cape zetten voor de heegste bieter? Geen idee wat ze daar maar zullen. Handtekeningen erop, even capeje, toch? Ja. De eerste boppenslag noteren we van de wedstrijd en die is van Hessel Posma. Zijn tweede finale. Maar toen had je bij de eerste beating die van het shirt? Nee. Oh, dat ik ben net. Oh. Nee, maar ik ben wel benieuwd dat hij... ja. Misschien voor jou de vastsprong van de parcours van Bergsma. Opslag van Zijlstra. Achterin bij Pieter Jan Leijenaar. Die maakt er een keerts van. De tweede keerts dus wisseling van kant. Martin Bergsma pakt de eerste keer. Strak voorin bij Teken. Die rost die bal boppen. Die is weer ik voor dat, ja. Ik verhaal de eerste boppenslag. Met die man voor de bevestiging dat je daar net wezen maar te joet. Pieter Jan Leijenaar brengt de voorin bij Teken. Ja, die gaat hem op. En Ja, die te makkelijk. Die gaat zo pas bij de wijn. Nee. Net te voorzichtig. Wiesk in de fjouwer. Nou fjouwer gelijk. Bergsma. In Teken. Net heel doel goed onderkomen. Maar maakt er wel een keertje van. Het is een beetje SC Belsum. Ja, shirts. klopt. Ja, dat maakt wel een teken. Hetzelfde kleur oranje. Ik maak het idee. VV Kolom volgens mij. En de voetbal. Ze komen misschien bij Muta wel, ja. Dus Jouke zei ik nog bij. En Jouke is ook een Belsum of zo. Boeten. Nee, zitbal. Nou ja, dat bij de bal net zijn hindermatten, want ze dat wollen. Misschien in de Brenling, of het inderdaad klopt. Ja, dat gaat mij te vlug. Nou, Scoot net heel dol beoordelen. Ik kon wel eens weten dat die Scoot gek voor zit, eerlijk zijn. Ik ben een kwietje. Hoe laat het om mij? Ik zie het zo. Dat zie ik net, hè? Nee, oké. Best op, ja. Ja. Ja, staat gelijk.
Het begint in elk geval maar wat spanning. Ja, daar hoop je vanzelf op dat dat zo is. Van de wedstrijd is het mooiste naar de Sjen. Maar pakt het eerst. Dat is van de Tour van Bergsma. Boeten van der Bos. Dat is het tweede. En het is weer een nij eerst. De shit op deze bal. Ik moet een keer van der Bos. Nee. Maar boltoppen van Essel Posma. Die voortvarend om de partij beginnen. Het is al een mooie dive van hem. Ken die ik nog de slagroom op het taart. Is van opslag hoor. Wissielstra, maar de opslag achterin. Nee, Boeten. Met de Heitemem van Erwin Sielstra. Zorgen dat Hartenszoon hierop slaat. En een keertje van Makkert. Twee keertjes dicht bij elkaar. Alle twee var de middelline. Ja, ze kunnen alle 12 het eerst de PC winnen. Met die enige 12 field die hem nog net won, hè? Essel Posma en deze Pieter Jan Leijenaar. Die heeft het goed trekken. Die komt denk ik net meer bij Essel Posma. Nee, Git Boppen. Hattrick Jal van Teken Trienstra. Treien. Boppen slagen. Ja. Vol achter nog. Zo makkelijk nog, hè? Ja. Ja. Bergsma stond al wel wat meer achterin. Nee, strak voorin. Maar dat wordt heel goed oplost. Toch Pieter Leijenaar die op zijn plak zit. Zwaar dat de kist net voorbij is. Dus komen zij op een 6. 6-12 voorsprong. Bergsma, mooie opslag. Brengt hem
Achterin bij Zielstra. Git rocht in de bal. Maar die kind wel weer rond. Komt hij er goed onder Postma? Ja, daar komt hij. En op een hele fraaie wijze kunnen we wel concluderen dat de beginfase van deze partij duidelijk is voor het doel van Bergsma. Maar een hele goede Hessel Postma. Maar 12 poppenslagen al. En deze goede retourslag. Er is nog geen man op boord, maar dan moet ze het komende boordje moet ze eigenlijk wel pakken. Want, Ja, het jezelf 2 keer boeten slaan van de Bos 2 en Zielstra 2. En dan denk ik nog 2 opslagen hebben van ja. Hessel Postma. Ja, dan gaat het natuurlijk rap. Dan ga je al oorlog eerst wat. Dus ik heb het lekker van Martin Bergsma. Strak voor Inik. Ja, Zielstra kan er met een goal toe. Heel mooi ding. Postma is er rabij. En zwaar gevaar. Een kids. Ja, daar gaat hij weer. Hij is echt net een bal vertrouwd. Zo nou, ik maar steeds zo hard maar eens mee op. Maar ja, maar Smikkel hem inslaan kunnen. Ja, maar uiteindelijk wat kier je ervoor, want ja, de bal met bot tussen de touwen. Dan kun je elke bal die je krijgt wel boven slaan, maar het resultaat is nog 0. Ja, ik zou als ik klein nou weer nou op zie die bal achterin te krijgen. Maar ja, dat is niet goed. Hij verdedigt een dikke keert. Zo'n 600 meter van de Boppeline. Komt voor in strak bij zo'n Postma. Rekkert die bal. Perfect. En die zwart het. Van het Vageliek. Ja, dat Van Isen dat onthoudt daar. Ja. Hij is dit geweldig te keertsen. Ja. Een man vindt überhaupt goed te keertsen. Jou weinig voort. Elke bal moet hem keert worden. En de cadeautjes die ze krijgen, die pakken ze natuurlijk maar lief uit. Nee, er is heel een skepje bij, maar van de kant van de Bos. Zo. Nou, dit is de machine van de Bos. Een zitbaltje eens een keer, zo ik wel lekker wezen. Nou, die slag het net in, want die komt er weer aardig uit. Het is wel een aardige dikke keert. Oh nee, is net een... Ja, klopt. Keert moet voorbij. Ja, de leiding in het eerst. Dat hadden ze eigenlijk nog net voor elkaar kregen. Maar een fjouwer. De man door het ook goed, ja, Hessel en Pieter Jan. Alle ballen die dan binnen touwen binnen, daar wordt dan een goede keert van maken. Zedwaarder komt van de Bos net echt in zijn spul. Hoofdsponsor PC 2024. Friesland bedankt.
Twee redelijk dikke keertsen. De eerste een stikje voorbij de middenlinie, de horen bij de bopperslag. Maar eerst dus die eerste. Dan is er toch wel aardige kansen weer voor het toer van Bergsma. Om op een zijs te komen. Maar goed. Om Gooiswit vooral tegen Triepstra. Onthoudt daar worden hier mooi. Dus dit zien we toe op in het wachter. Bal voorin bij Teken. Die rekent het geweldig. En dus wordt het spannend. Denk ik weer. Die wollenbal hier wel kent, denk ik. Ja, dat weet hij zelf ik. Dus voor jou een klik. Een zeldzame misser, je hoort van hem. Ja, de eerste die kweer slaat. In deze finale dan. Bergsma. Ah, ja. Hij zit wel aardig te slaan. Zit bal. En de vrouwen Sois. Zo. Ik zal draaien erin. Kiezen al op de trein eerst komen op het toer van Bergsma. Ja. Dat ging nog net. Dat luidt nog een keertje. En zo dus nou Saiji Letter weer de PC winnen kunnen. Speculeren over de kenning door Letter. En dat ze dit punt pakken, dan is dat de helft. Ja. Ja, en die is boeten. Oei. Ja. Nou, maar er meer in je skepje bij, want... Ja. Ja, het is net zo dat Skinnertraaien achter het shirt dat het kansloos is. Nee, maar het wordt wel steeds moeilijker vanzelf. En die man die kan nou nog meer vrije keertsen. Ja, dit is een lekker begin, is. Ja. Ja, hij is Reiner Triepstra die... Zit erbij ook een beetje hingen misschien. Ja, zo'n ze dan uitkeerswijs het hichtepunt wie misschien wel die hele finale. Omdat je dan dat PC-klassement van Teken veilig stelt hebben. Maar dat lag er net om Teken. Want Teken is geen bal verteld. Die slaat elke bal voort. Ja. Die zit fenomenaal de keertje goed. Ja. Alleen nog steeds in de finale. Ik nog altijd. Ja. Nou werd waar bal een boek. Ja, dan kun je nog zo'n volle bal voortslaan. Maar... Ja, vierde boetenslag al van de Bos. Hele finale naam Sielstra even oer. Stelt hij het voor dan? Ja, die had eigenlijk ook net helemaal goed lekker in de dag zitten. Dus die had ook net het vertrouwen om te zeggen van nou dat... Dan mag je maar hopen op de kwaliteiten van de Bos. Die dat vanzelfs wel in. Maar je gaat hier richting de bal en dan komt Teken. Hier ik meer van verwachten, denk ik. Nee, dan moet ik even niet naar opstingen en dan zeggen van jongens, bliksem, er moet wat gebeuren. Misschien de coach wel? Ja, het is wat timide. Het is... Die bad hebben we om. En dat is hier. Misschien dat er nou wat limmer in komt. Soms zijn momentje kunnen wijzigen dat je even pakken. Hier is nog steeds je laatste finale. Knokken voor elk punt. Ja, maar dat is Andrik. Sielstra. Ja, Bosma is echt de drukke man omhoudt aan maar 4 poppenslagen.
Zielstra. Ja. Aan deze kant natuurlijk en dan wordt het een hele insiderige finale. Rolf. Dan hebben we gauw thuis. Ja. Het publiek had het in de gaten, ja. Het is een soft onhoud daar, vooral als ze op jouw eerste komen. Want dan lukt er eigenlijk niet meer in. Emotie, jongen, Jerk op de tribune. Ja, daar mag meer emotie in. Geerts, 2 meter van de middenlijn, Bergsma. Oh, ik heel knap, Jer. Ja. Het is kansloos om nou daar. Het eerste is wie nog 6 gelijk, dan heb je het 6-2, 6-4 en nou West 6-2. Het is 2 vingers in de noos. Ja, en de man weinig missers. Alles is ervoor. Op 10 een bal boven slaan. Jongen. Daar hoe is dit bal? Ja, dan begin ik toch maar even, Johan. Martin Bergsma, Hessel Postma of Pieter-Jan Leijenaar. Hast toch wel een vakker voor een eventuele kening. Ik vind dat ik rond dat nou, dat we al beginnen maar. Is dat ook net? Voor jou eerst? Ja. Het feit dat je net gauw een antwoord juist zou toch wat dat het net 100% uitmaken zaak is. Nou, nee, ik twijfel maar niet mooi. Ja, ik vind Martin geweldig opslaan, maar ik vind Pieter Jan de hele dag goed keert op en uit. Dus ja, dat is dat. En Hessel Postma had al. Ja, die zit ik geweldig te keert. Die doet echt 4 bovenslagen, leuk. Oké, zo 4 eerste komen maar een keusmatch. Deal? Was nog even nee, denk ik. Ik ga nog even. Is er al niet? Oh. Nee, want ja, je moet eigenlijk naar mij in commissie zitten. Ja. En dat ben natuurlijk vaak oud winnaars. Nou, even voor de mensen die dat net weten, de kening wordt altijd na de wedstrijd bepaald. Hoe gebeurt dat? Dat ben, volgens mij is dat binnen het oud keertjes of oud winnaars. En die een opslagen voor eens en achterin. En volgens mij maakt hij het een periode dwan. En die maakt dan uiteindelijk een punt niet aan. En die punten weer optelt. Ja, daar komt een getal uit en dat is uiteindelijk een kening. Ja, en geen weet eigenlijk waar het in die commissie zitten? Nee, behalve de... Leijenaar. Ja, die krijgt vleugels nog. Ja, ik denk dat het niet gebeuren, Joet. Hij is een hele aan die kant op. Heel inzidig, nou daar, Kim van het Bos daar. Wat of Rory, nou waar wit. Dit is dan misschien het begin. Ze zien eerste zitbal van de finale. Wat is er meer dan Twageliek? Nee. Maar nogmaals, dat ben natuurlijk de kwaliteit van die man. Want die zorg ik dat hij net scoren kan. Ze lezen een keertje. Dus Van der Bos, ze lieten Van der Bos echt net in de partij komen. Nee. Het is nou aan niks en dat begin er maar vanuit als een keer te lezen. Ja, dat is een muziekje. Matsen Bos lag natuurlijk. Dat slagen ze dus nou ik. Hij is pas, maar dat is heel goed, hè. Nou, daar zit hij weer. Nou, daar zit hij weer de baal van ja, goh, maar ik ben het. Ja, met even Zielstra weer roer nemen. Ja, en op papier is dat natuurlijk een mooiere bal als die van Van der Bos. Ja. Dus die heeft het natuurlijk hebben.
Ja, dat zult de tactiek ik West van de Bos van de opslag ook krijgen. Ja, als hij de geut te pakken heeft, dan, dan kan hij zo de hele bakkerij opslaan dat hij het vertrouwen heeft. Hier weer. Ja, Fjouwer 2. Maar 1 keer eerder zien ze een vastsprong in het eerste van Fjouwer 2. Zielstra voorin bij Hessel. Bos, maar hop. Hij tikt dan maar eens in voor. Vier bopslagen al van Hessel Posma. En Fjouwer Gliek. En een Keets. Lisse wil kansen om nou voor het eerst op een 6-4 te komen. En dan Lisse ik wil kansen om voor het eerst een eerste te pakken. Dat mag dan nou ook wel gebeuren. Zoals we in zijn stadig ons zitten van de toer van Van der Bos. 2 Keetsen, trichter van de middenlijn, alle waren wat voor. Daar gaat Matten Bergsma nou ik bij in de buurt staan. En dit is dan man wat die bal daarnaast voorbij beziekje te slaan. Erwin Zielstra had het nog net. Dit is de finale. Tegen Triemstra, wel aardig. Maar vreemd me af die bal die daar wel komen gaat. Leyenaar, maar opslag weer achterin bij Zielstra. Die gaat goed. Poppen. Ja. Nee, die gaat boven. Ik denk dat hij boven komt. Zie jou hem kweer? Zie jou hem kweer? Ja, zie jou hem kweer. Van der Bos is er helemaal niet. Nee, die eigenlijk het puntje wat hij eigenlijk wel hebben moest. En ik vrees me. Jij had die vulkaniek hier. Bal gaat naar de rechterkant en een mat links of rechts van de kweerpeelwijze die nog speelde derde. Ja, hij is wel resoluut. Maar op basis hiervan ken ik het net zien. Nee, ik denk dat. Nou, Bergsma van 4 weerst. Nee. Oh, vlieg het op. Huh? Ja, volgens mij, hè? Volgens mij weer voor. Nee, hij ziet vliegen erin. Oh, is hij erin? Komt de relling, Oh. Ja, het publiek heeft hem niet eens. Interessant. Nog een keer, Jen. Ja, zien. Ja, is goed zo'n jongen voor hem. Ja. Goed zo'n. Nou ja, dat is een gelukje. Nou ja, die skekje ziet het misschien zien en dan nou misschien mooi heeft het wel koor het op. Zullen we het helemaal ophalen dan? Zij is gelijk. Kleine geslaagd voor zelfs. Als het nou 4 weerste wordt, dan is het echt een metalen knak. Oh, bij straks voorin. Oh, Bergsma. Zwaag het ervoor. Dat ziet de toe. Misschien de 4 weerste voorkomt. En nou doen ze er echt niet. Dat zie je op je via Leyenaar. En Posma ziet het beperking even op. Ja. Knap je, hè? Die kijkt al een goede zitbal terug in de punten net. Ja, dit is geweldig. Nou, bijna een goede zitbal van Matten Bergsma. Oevel. Ja. Mooi, jongen van de Meulen. 4 eersten. Wie wordt de koning? Matten Bergsma. Ik geef maar niet mooi. Ik op basis van dit laatste eerst. Nee, maar hij staat er heel prima op. En hij is best wel bepaald op een bepaalde punt. Dus ja, de bolle motor. Dus ja, ik zoek me heel zet op man. Ik geef het aan Van der Bos.
Nou ja, als die man dat dan winnen, dan kan het ook zo steken koning worden. Nee, oké, maar ja. Dat zou wel een fantastische comeback zijn natuurlijk nou. En dan maar het vooral van de opslag van der Bos komen. Dan mag er nog heel wat zitbank komen. Dus zo'n scenario had ik nog niet gedacht. Ik ben er bang voor dat het als een nachtkaartje uitgaat deze finale. Dat het weer een mooie keersdag is. Mooi, ja, dit jou die man naar dit handen. Het waren omlopen een mooie partijsjongen tussen het favoriete parcours Menno van Swieten, Rick Minnesmaatje en Steenstra. Steenstra moet zelfs strijker op Riegen, de PC. Koeren zette ik. Het is 4 voor is. Het is steeds een koordeel zetten, 3 keer achter elkaar video Kening West. En dan zoe dan voor de 4e keer dat wam. Dat had wie nog nooit iemand slagen. Nou, het slag aan dit hier ik net. Hij werd in de tweede omloop iets keer getrokken op de toer van der Bos. En Triemstra pakte dus het nummer 1 plak in het eeuwige PC-klassement. Maar zit nou wol, maar ze kunnen 4 eerst naar achter. En dit is wel eens zien. Oh, best maar kijk naar onder komen. Dus rolt die bal nog een beetje terug. Het toer van Paul Dijkstra zullen wel balen. Die zullen wel denken van ja, dit hingen wij net minder die. Nee. Nee, ja. De hele finalist. Ja. Die er uiteindelijk ook bij 4 League in het toer van der Bos. Maar natuurlijk het balen werden van teken, want het is wel, op een PC is hij altijd goed, maar hij ziet echt wel goed. Ja. En dat hij zo goed binnen, wat mag je dan nog meer doen om... Het tweede deel van deze hele finale, of van deze finale, had hij eigenlijk met volle bal kregen. Hè? Nee. Dat is goed om winnen, logisch ik natuurlijk. En Boetenik alweer. Ja, het was niet. 3 slagen verwijderen van de winst op deze 122e PC. Net, hij net. Hij heeft nog heel veel meer slagen verwijderen. Het is de 5e waage van juli. De PC van de Bieke ben we zelfs wel live. Dan vanuit Wommels, maar de Freulen. Ik ben vanaf 12 uur live te volgen op omroepfriesland.nl en via uw app. En vanaf morgen stier ik al op de radio. En ik via uw live blog. Op uw website. Hier de punten nog weer. Van der Bos. En ik de vooral SPC is eind augustus te zien en te volgen bij u op televisie, radio en internet. Nou, pak dan in ieder geval in eerst. Dus dit is wat minder lelijk. Ik boeten. Oh. Nou had het deze vijfde, dat is het zo 5e boetslag van Gert-Anne van der Bos. Maar ik Zielstra hier er al draaien, dus ja, dat is 8. Daar pakken ze het in dat geval net op, want hij is dan maar in zit wat zit oerhoorn deze partij. Hij maakt nou echt opstaan, anders is het echt te let. Hij brengt hem weer uit, Jesse Postma. Ja. Hij houdt hem stoïcijns onder plan. Meestal krijg je de Van Isen net de kennisprijs, maar hij zit wel in die finale verrekt. Hij doet alles goed. Zeker. Dan koning bij u een hele dag rollen, hè? Ja. Ja, maar had hij de rest van de omloop minkeert? Nee, hij zit fantastisch goed keert, maar die had ik van die oren 2 man. Maar goed, hij krijgt hem net, dat is vaak zo nou eenmaal. Het lot van degene die voorin zit, vaak de 2 taken. En er is Zielstra. Skin 4 eerst en achter Fjouwen gelijk. Strak voorin, wel knap, maar komt er heel mooi uit van Leyenaar. Ja, knap ding hier. Beste keert nog.
zult toch zeker een les van zijn schouders komen. Want hij heeft al een groot talent in de jeugd. Is dan hij misschien wel een beetje stokt. Gaat nou voor het eerst echt een top tour te pakken, denk ik. Ja. En dan is het toch lekker dat als je die goede maten hebt, dat je dan de finale helly en misschien een 4 weersten voorstaan. Nou ja, dan kun je later altijd zeggen van tekens dit bovenaan in het PC-klassement. Maar als je laatste finale heb je er misschien een 4 weersten afveegt. Ja, dat zijn wel feitjes die zou ik net vieren. Is wel een leuk feitje, ja. Etienne Layenaar. Weer goed achter. Die is net boven, hè? Die wordt de plak lang. Komt er weer om. Oh, wat staat zo? Teken trekt net, jongen. Die is duur. Die is heel duur. Nou ja, ze meen je voor ik al in aan het duurhoek zitten. Ja, hij verliest het net met deze bal vanzelf. Nee. Maar ja. Krijg net, hè? Oh. Ja, hij zit op het D. De eerste matchpoint is daar. We zijn er van tevoren nog. Het kan een leuke finale worden, een spannende finale, een kwalitatief goede finale. Nou. Maar ze boeken hier te volle boeten slagen van Herwes Joelstra en Van der Bos. Maar ja. En ik mag goed kiezen van het parcours van Bergsma. Dat wil ik zeggen. Bergsma maar een fabuleuze opslag onthoudt in deze finale. Layenaar doet eigenlijk alles goed en Postma had geen bal min rekken. Nee, dus ze dwingen het al. Dus Sebastien opzij. Op Wijgen. Bij de winst. Op de 122ste PC. Maarten Bergsma. Voer hem al 1 keer. Dat komt voorin. En dan maakt het op een stila. Bergsma slaagt ervoor. Dat ziet de Tour wint. Dan komt het weer mooi. Hessel Postma en Pia Layenaar. Die van eerst de PC winnen. Skinne 4 eersten. En zij winnen Roem Leersal in de finale. Hessel. Hessel. Van Hertel ook wezen. Die eerste PC-overwinning. En dan Hessel op zo'n wieze winnen met sapvolle oermacht. Hoe is dat? Ah, het is net gewoon. Oh, dit is echt ongelooflijk. Oh jee. Ja, ongelooflijk is je haast foutloos in die finale. En je wint foutloos. Dit is ongelooflijk. Dit is echt ongelooflijk. Ja, maar er zit als een vorst op te staan hier. En dan win je 4-0 van Bos. Dit is ongelooflijk. Net normaal. Net normaal. Ja, door ik Hessel, door hast ik leus zij zo'n bal gewoon boppenslijn. Ja, inderdaad. Het wie gewoon een keer bij Bos en dan op Erwin scoren. Nou, dat slagen zo goed. Dit is ongelooflijk. Ja, ik heb punten voor. Net normaal. Echt net normaal. Je winnen echt nog eens van degene die het in de hele finale het puntenrecord oernaam had van de meest succesvolle PC-keertser alle tijden. Jou dat het nog meer los? Ja, tuurlijk. Ja, je hebt ongelooflijk respect voor die man die dat helle heeft. Maar we staan in die finale om te winnen. Nou ja, en misschien is er maar gemakzucht in die finale. Ja, ik weet het net. Maar dit is ongelooflijk. Dit is echt ongelooflijk. Hij denkt een knikkerrekken. Net normaal. Echt net normaal. Oh, jeetje. Hast je ooit zo goed keert? Als in die finale? Nee, geen idee. Nee. Dit is echt het heetste wat ik ooit heb hellen. Dit ben ik het net. Dit is echt ongelooflijk. Die eerste PC-winning had. Ja, net normaal. Ja, je zit in 2 linies zit je direct in de finale, maar ja, dan ben je kansloos. Nou, dan ga je direct zo zien. Ja, dit is ongelooflijk. Echt net normaal. Nee, Wut van der Dij, Hessel, ongelooflijk. Van Hertel ook wezen. Ja, hartstikke bedankt. Hoe is dat om op Zambie een PC te winnen, Martin? Ja, dat scheelt een heel soort spanning. Dat wordt heel erg hard. Op 4-0 dan, je weet dat ze er altijd overom kunnen komen, maar dat weet je toch. Maar 4-0, een fantastisch gong, alle draaien. Ja, net normaal. Op wat voor moment hier stond in de gaten, wij pakken hem, hij is binnen? Ja, hij is binnen bij de laatste slagpas. Ja, maar er is toch van tevoren ergens wel een moment aan de start dus ja, dit komt goed. Nou ja, op een gegeven moment is 2-0. En dat eerst pakken wij voor mij op Solid League. Dat is echt een aanhaak eerst. Nou. En dan moeten wij een gotje voor 3-0.
En daarna hebben we de 4-0. En toen dacht ik van, als we nou trots zetten, als we nou focus blijven, fouten eruit houden, dan in die 4-0 eruit zetten. Dan hoef je maar 1 keer en eerst 4 goede punten. Hè? En nou, dat weer dat laatste is, gelijk ik. Ja, Hessels die vleerend uit te slaan, Doos die is vleerend op te slaan. Pieter Jan levert zijn bijdrage. Ja, wie echt foutloos. Had je hem ooit zo goed keerst met je trein? Nou ja, we hebben wel vaker zo goed keerst. Alleen het kwam er nou uit. Het slagen. En mooier op zo'n dag als de finale kind het net. Is zo simpel is, ja. Wat maakt Oost of Zeden? Ik weet het al, ik net. Hessel, Postma zei krijgt een stuk als 400 keer ongelooflijk. Daar had hem al een keer eerder won. Is het voor die oors? Nou, ik vind hem nou al oors. Ik heb vorige keer 2 keer nog een tweede doen. Maar Hielke, dat hier mijn binnenmatten. En modellen, dat hier ik hem hartstikke gunt. Dus die ziet mij ik nog wel achter. Maar ja, goed, op deze wijze, ik van Pieter Jan, waar die welkom is, met zijn aneurysma en met zijn blinde darm. Nou, had je het zelf gebreid, je zat aan PC te keert en dan gun ik het die jongen echt heel erg. Je zal een feestje vieren, je mij aansen voor de tenten. Nee, waar Tingsto je die koningstitel? Interesseert me net. Ik die hagen maar. Hè. En die krijgt al ook bezig man. Dank u wel. Daalt het besef al een beetje? Nou, eigenlijk nog net. Ik snap er helemaal geen reet van. Maar ik keer die finale zelf vliegen, man. Jezus. Dat vind je net normaal. Trek op voel alles even samen van het hele seizoen. Lekker, hè? Oh man, jongen. Maat, nee, geweldig op te slaan, jongen. Die sloeg ze om en hesselijk, jongen. En dan doe ik mijn dinkie maar wat. Dat is toch geweldig, man. Net zo beskierd, man. Ja, godverdamme, dat ben ik altijd. Nou, dit is wel eens een moment, Pieter Jan, om uit die beskier niet te stappen. Want Doos is er echt in die PC-finale. Ja, natuurlijk. Ik doe mijn dinkie. En we hebben een taak waar ze draaien. En dank u wel. En dat voeren we eigenlijk de finale echt perfect, maar perfect uit, man. Alle slagen. Dat is wel lekker, hè, het Sampentoer. Jongen. Ja, want die oermacht, die wie zo gigantisch grut. Is het verwachten dat die oermacht zo grut was zo in die finale? Nee, dat zie ik echt net af. Nee, ik dacht echt van, nou zien we in René de Hanen net op hun best. Maar we dachten nooit, wij gewoon sterk starten, daar komen we sowieso voor eigenlijk. Dat dienen we, maar dat we de 4-0 herinneren, kom op even. Staat normaal. Jongen. We hebben net weer een hele medische dossier uit de pluge. We hebben het correct hoor, maar het is toch net de leeuw. En dat is toch hier nou als PC-winnaars is. Nee, dat aneurysma, nee, die plenetermontsteking. Ja, dat hier wel heel wat wijze kent natuurlijk. Keer ik weer in elkaar gezet kind bijvoorbeeld. Ja. Goh, gelukkig ik sta aan het vertentie. Mijn haar om. Geniet ervan, jongen. Ja, dank u wel. We hebben nog hier een prijs voor Jan en dat is de prijs, de eerste prijs. Parcours nummer 12, Matt Bergsma, Hessel Postma en Pieter Jan Leijenaar. Man, je hebben een fantastische prestatie leveren en ja, dan je hebt me hier een prijs bij en dat is de eerste prijs. We doen de knoosen er even om. En dan hebben we nog hier een prijs te Jan. En ik zei al, we krijgen een nieuwe koning. Dat Ian van Jem het jeder koning was Matten, die het de PC in 2019 al een keer won. Hessel wie al een keer tweede, 2-1. En Pieter Jan die zit hier volgens mij voor het eerst voor de tenten. En de koningscommissie die wie unaniem deze keer. En de 100ste koning van de permanente commissie, de koning van de 122ste PC, is Matten Bergsma. Ook weet je jongens, de koning van de 122ste PC. Een unanieme commissie, Matten. Geen twijfel mogelijk. Ik was lekker. Dat is fijn, hè? Dat is fijn, hè? Dan weet ik waar je om daar bent. Nee, maar die man heeft geweldig gekeerd. Zonder die man hier het je net doen. Zo simpel is het. Nee, maar zonder die gingen ze het ik net doen. Helemaal net. Nee, nou ja, de Haag... Wie is de leader, de opslaan weer
Nou ja. Fenomenaal. Ja, ik heb wel eens minder opslaan inderdaad. Nee, de finale ging echt super lekker. Gewoon fantastisch en het slag ik alweer. Alles lukte. Ja, en er is net een mooi moment om dat in de finale van de PC te doen natuurlijk. Ja. En dan jezelf koning nemen maaien. Hij is wel dat fijn, een extra dimensie? Natuurlijk, het is een belening en deze wil je toch een keer op je palmares hebben. En zo simpel is het toch. Je ooit toch verdroomd als ben. En nou, de ridder. Ja, en nou feest. Maar zal het breken niet. Ze kunnen haar maar kleermaatje daar. Nou, ik weet dat hier zo wel een minute ging. Zie je, maar ook met het feest, ik dat dit feest hel je. Maar daar heb je toch wel even over. Nou ja, dan mag de voorzitter maar even spreken. Ik wil jij raast bij de voorzitter even, dat komt wel goed. Oké, Matten, tegenlok wensen met deze fantastische overwinning en die koningstitel. Ja, en dit weer de finale van de 172e PC. We weten dat Matten Bergsma, de opslagger, de koning van deze PC worden is. En dat hij met zijn maten de finale won. En daarmee ben we aan het eind van dit programma. Ik wens je nog een hele fijne junta. Doeg! Dit programma waar mij mogelijk maken door Haima Service en Auto's, Koninklijke Damstra Installatiegroep en Kunststof Kozijnenfabriek Heerenveen. Omroep Friesland presenteert het SKS Scootjesiel. Het SKS Scootjesiel. Van sneun 26 juli aan, alle dagen live op al uw kanalen. We houden je de hele dag vol slijn op echten. En jongens, de Geervetting op tv. Scootjesiel bij Omroep Friesland. Simmer in Friesland. We komen eraan. We van Omroep Friesland van het programma Heer. Godverdikke. Ja. Het werk is die, ik voel me vrij. Ik zo naar die en de laag is naar mij. Het is een heerlijke rij. Voor, achter, waar sto ik staan, hoe sto dost. Zij is net hier, nou was veel en niet. Je maakt een heerlijke rij. Laat ze nou maar praten, want ik vind die afzak Chris. Haast de 10 gaten. Hallo. Nee, dat is toch maar bij me. Het werk is die, ik viel me vrij. Ik zo naar die en de laag is nooit maar. Het is een heerlijke rij. Het is een heerlijke rij. Het is een heerlijke dag.
soul on fire. Got a whole lot of money that's ready to burn. So get those stakes up higher. There's a thousand pretty women waiting out there. They're all living in a devil may care. Viva Las Vegas. Viva Las Vegas. Viva Las Vegas. Viva Las Vegas. How I wish that there were more than the 24 hours in a day. But even if there were 40 more, I wouldn't sleep a minute away. Oh, there's a blackjack, poker, and a roulette wheel. A fortune won or lost on every deal. Viva Las Vegas. Viva Las Vegas. Viva Las Vegas. Viva, Viva Las Vegas. Little less conversation, a little more erection, please. All this aggravation and satisfaction. A little more vibe, a little less pop, a little less spot, a little more spot. Close your mind and open up your heart. Satisfy me, satisfy me, satisfy me, satisfy me. Come on, baby, I'm tired of talking. Grab your coat and let's start walking. Come on, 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 come on. Come on, come on, come on, come on. A little less conversation, a little more action, please. All this aggravation and satisfaction in me. A little more fight and a little less walk, a little less fight, a little more spark. Put your body up in your heart and baby, satisfy me, satisfy me, satisfy me, satisfy me. I've been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from? Got Nigel. Got Nigel. I've been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from? Got Nigel. Got Nigel. I've been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from? Got Nigel. So handsome and strong. If it had been for Got Nigel, I've been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from? Got Nigel. Onder de keukentafel, Op een bouwsteger. in de auto, Arjen Overmaat. met die maai in de daai. Lode voor. Snits maakt hem kleer voor de Snitswieken. De tarriedings zijn in volle gang. En Sir Husterveen kan tevreden waarom zien op een mooie profronde. Dat en meer nice dadelijks in Friesland Joet.
Haima, service aan auto's, Koninklijke Damstra installatiegroep en kunststofkozijnenfabriek Heerenveen. Lokwens je de winnaars van de PC. Ja, heegt niet voor een PK-upgrade. Dus hup, naar Outboard Occasions in Oortrup. Daar vindt 1000 nije en jongbroekte boetenboordmotoren op variet. Outboard Occasions in Oortrup. Met de wind in de haren en de kracht van ambitie in de zeilen. Skippers van de SKS, zeil naar succes. Van de Let Partners Marketing en Web Development. Krutske co-sponsor SKS. Tijd voor een nieuwe outfit? Kom dan naar nieuwnieuw.com Herenmode in Dronrijp. Herenmode van bekende merken, 3 koopavonden en parkeren voor de deur. Nieuwnieuw.com, de aanbieder van herenmode. Op safari in het eigen Friesland. Friesland is heel biodivers en dat willen we graag zo houden. Maar dit is een invasieve exoot, grote waternavel. Gelukkig kan ik hem melden met de SIEF-app. Help je de Friese natuur door invasieve planten te spotten met de SIEF-app. Het is sale bij nieuwnieuw.com Herenmode. 40, 50 en 60% korting op de zomercollectie. Nieuwnieuw.com, de aanbieder van herenmode. Goeie, op het wetter ben ik gek op wien. En Rijn, doch maar net zo volle. We beginnen geheipen! Nu zit ik lekker warm en droog. Terug Kunststof Casino van KKFA op het Jereveen. Verdikke me, dat hier ik wel wat minder kind. Kunststof Casino van KKFH. Een Fries product. Dat is wel sanoffelijk. Je krijgt gratis horn en bij 31 augustus bij ons kan van Casino. Feest op het Sjoekeloon. De winnaars van de 172ste PC binnen bekend. En drokte in Snits, daar wordt alles klaarmaken voor de start van de Snitswieken. Goeie, dit is Friesland Joet, mooi het nieuws van Baasdie 30 juli. Het parcours van Marten Bergsma, Hessel Postma en Pieter-Jan Leijenaar is de winnaar van de 172ste PC. In de finale binnen ze te sterk voor Gert-Anne van der Bos, Teke Triemstra en Erwin Sielstra. Het is net gewoon. Goh, dit is echt ongelooflijk. Oh jee. Ja, ongelooflijk is je haast foutloos in die finale. En Je wint foutloos. dit is ongelooflijk. Dit is echt ongelooflijk. Ja, maar dan zit als een vorst op te staan je. En dan win je 4-0 van Bos. Dit is ongelooflijk. Net normaal. Ja. Hoe is dat om op Zandwiers een PC te winnen, Marten? Ja, dat scheelt een heel soort spanning. Dat wordt heel erg hard. Op 4-0 dan, je weet dat ze er altijd overom kunnen komen, maar dat weet je toch. Maar 4-0, een fantastisch gong, alle draaien. Ja, net normaal. Daalt het besef al een beetje? Nou, eigenlijk nog net. Ik snap er helemaal geen reet van. Maar ik keer die finale zelf vliegen, man. Jezus. Dat vind je net normaal. Krijg al voor alles even samen voor het hele seizoen. Godverdomme. Lekker, hè? Oh, man. Jongen. Maat, nee, geweldig op te slaan, jongen. Die sloeg ze om en herselijk, jongen. En dan doe ik mijn dinkie maar waar. Dat is toch geweldig, man. De koning van de 172ste PC is Marten Bergsma. Ook weet je jongen. Muziek, merken en volop gezelligheid. Snits maakt het hem op voor de Snitswieken. Vreed zet de 88ste editie uit.
We hebben een hartstikke goed dagprogramma. Waarbij er eigenlijk elke dag wel wat te beleven valt. Met hele leuke dingen. Hè? De rubberbootrace, yoga, cultuur, hartcelbraderie, volleybal. Dat is nieuw dit jaar. Heel erg leuk. En dan hebben we speciaal een prikkelvrije middag. En op vrijdag hebben we nog het slotconcert. En net alleen ging de binnenstad weer druk werken. Ik op het starteiland binnen de taarriedingen in volle gang voor de zielwedstrijden op de Snitsermar. Aanmeldingen die zijn fors binnengestroomd dit jaar. Ja, en dat vraagt natuurlijk ook van het hele team hier op het eiland in het gereed maken weer veel werk. De plekken voor de jollen om te stallen, de haven klaargemaakt. En hier het hele festivalterrein is ook volop in voorbereiding. Ook de horeca in Snits en op het starteiland maakt het hem klaar voor een drokke weekend. We zijn een heel eind. We zijn met de laatste voorbereidingen bezig. En als alles doorgaat, dan verwachten we, als alles gaat zoals het nu gaat, verwachten wij morgenavond al klaar te zijn. Het hoofddoel is natuurlijk het zeilen en alles wat er op het water gebeurt. Maar daaromheen een hapje en een drankje is voor de mensen wel heel belangrijk en ook voor het vermaak. En is dit jullie eerste keer hier in Sneek? Ja, we gaan eigenlijk heel vaak naar Friesland toe. En dan gaan we 1 keer om de 4 jaar naar Engeland. Want waar komen jullie vandaan? Rotterdam. Wat vinden jullie het leukste aan zeilen? Gewoon dat je op het water bent en dat het soms ook wild is. Dus dat je dan avontuur hebt. En die avonturen en huddewien is ik weet de organisatie ophopend en ik verwacht het. Het wordt denk ik een evenement met veel wind. Dus het zal spectaculair zeilen worden. Vanuit het Van Roender is er hier een heel festival opgetuigd. Dus ook aan de wal veel muziek en vertrouwd feest. En dat vertrouwde feest kunnen we ook verwachten in de binnenstad van Snits. Wij zijn bezig met het verbreden van de Sneekweek. Ook om te zorgen dat we dan meer publiek kunnen bergen. En zo proberen we voor iedereen die hier naar Sneek toe komt of in Sneek woont, dat er in elk geval een programma is wat je leuk vindt. En dat je jezelf kan herkennen in de Sneekweek. Oude voorwerpen ziekje en Sjen hokker soort groen het is. Een week lang om de ziekje archeologen verskaten plakken op het Ameland. Dit om de baaien beter beschermen te kunnen. We doen archeologisch onderzoek in de dorpen Holm en Buren. En dat doen we omdat we een archeologische kaart van het eiland willen maken. En dat is een kaart waarop we aangeven waar archeologische resten verwacht worden, zeg maar. En door dat goed op kaart te zetten kunnen we die goed beschermen. En kunnen we ook bij toekomstige nieuwbouwprojecten en plannen daar rekening mee houden, zeg maar. Jouke Take is een van de archeologen die aan het werk is op het eiland. We gaan eigenlijk op 1 punt zetten we de boor in de grond. Dan boren we best wel diep. En dan kijken we naar de verschillende lagen, die noteren we. En dan gaan we 50 meter verderop weer een boring zetten op dezelfde manier. En al die gegevens die worden aan het eind op een kaart gezet. En dan kunnen we wat zeggen over de verschillende bodems op de verschillende plekken. Ook de bewoners van het eiland mochten even zien bij het werk van de archeologen. Vroeger waren hier 4 eilandjes en later 3. En nu is het 1 eiland. En hoe dat allemaal tot stand gekomen is, dat is natuurlijk heel interessant. En dat vind ik heel mooi om dat te weten. Aan het eind van de week hopen we veel meer te weten over de verschillende bodems in en rondom de dorpen. Om eigenlijk de kaart veel gedetailleerder te kunnen maken waar we wel en niet archeologie kunnen verwachten hier. Het simmersintje, wat fietsers en je zit er lekker bij. Ja, maar dacht dan? Dat maar wat dacht ik ha? Het is beter dan het rijwetter wat we een beetje hier in ieder geval. Een paar dagen na de Tour de France vindt in Sruusterveen alweer het volgende hutfietsevenement plak. De profronde. Als je 21 etappes, weet ik veel, 150 tot 180 kilometer in de benen hebt en dan 2 dagen rust en dan hier weer staat. Ja, ik vond het bizar. Hoe mooi is het dat de Tourhelden hier zo dichtbij zijn? Ja, dat is fantastisch. Ja, heel mooi. Ja, leuk. Heel mooi. Ja, we waren hier in Sruusterveen, dus en ik moet zeggen, het is graden, we alles wonderen, dus we worden dan meer. Dat probleem net. Er staan een tal grote naam onder start. Een van Harren is de Italiaan Jonathan Milan. Hij is de winnaar van de gele trui in de Tour de France. Really happy to be here. Nice to do some underneath the races of the Tour. Een oren toertopper is Timon Aresman. Een paar dagen geleden won hij nog zijn 2e etappe in de Tour. Nu viert hij zijn volgende succes. Hij wint de profronde van Sruusterveen. Het is vooral hartstikke leuk om de Nederlandse fans te zien en wat mijn etappe-overwinningen teweeg hebben gebracht. Dus ja, ik vind het hartstikke leuk om hier te zijn en het enthousiasme van alle mensen te zien. Timon Aresman! Het scootje van de Jouwer, maar skipper Rinus de Jong, had zijn 2e duivelwinning pakt dit SKS-kampioenschap.
Het baden op het wetter van Ter Henne. De eerste start van de wedstrijd wie al geheel valsk. Bij de tweede start keert Hielendam mis. Het scootje van Huzum kan met meerdere orenscootjes in onervaring. Daarbij rekken meerdere mensen verwoenen. Er zitten scootjes op elkaar. Oh. Gele vlag, ja, dat betekent dat het een gewonde is. Een gele vlag is een gewonde. Oei. Drie scootjes verlierten het wedstrijdwetter. Huzum, Snits en klassementsleider Jenne Wout. Hoe het krijgt komt met de punten van de uitvallenskippen is nog net bekend. Medaille is Huzum. Wat is er mooi onder PC? Alles. Ja. Ik dat je mijn huid voor het laatst mooi doet. Oh, mijn huid doet voor het laatst mooi. Ik vind het gewoon prachtig. Traditie, de gezelligheid. Hartstikke mooi. En het is wel gewoon een hele leuke dag. Is het nog een beetje spannend, hè? Nou, ik let net heel goed op. Ik ben grote liefhebber natuurlijk en vrijwilliger, hè. Krijgen we nog een mooie pet van die? Nou joh, hebben we nog een mooie pet op? Mijn maat. Hier, die had een hele holle. En nou was de zinneklep. Ja. Nou, ik zie dat je hele leuke zonneklepjes hebt. En die wilt u graag hebben? Nou, heel graag, Lennart, natuurlijk. Ik moet zo'n ding hebben van mijn man. Nou, ik wil graag een klep. Want mijn vriendin die heeft mijn petje op. Meer van deze video's binnen te zien op de website, in de app en op de socials. Dit wie Friesland Joet. Ik wens je jou een noffelijke joen. Hey, ken je hem zo? Het grootste e-bike center van Noord-Nederland. En net alleen geen naaien fietsen. Nee, maar ik in tweedehands opknapt. Mijn volledige garage. Dus best wel aan het doen zijn van juist een baarlijk mooie naaien of tweedehands opgeknapte fiets. Mijn garage komt de e-bike Friesland in Frencher aan het James Watstraat nummer 2. De Omroep Friesland cultuuragenda van deze week. Op steun 2 augustus kennen je een gezellige dag voort naar de Fisketuurgienders in combinatie met de grote paard- en landlevenfair bij Manege Gastelaan in Harig. Van een nijdij ontstijing lijf. Leef je op het Dodenfestival in Wakkerveen. Met onder andere De Kast, Pauke, Fijis en drukwerk. 14, 15 en 16 augustus. Tickets op dodenfestival.nl. Wil je ook adverteren? Neem dan contact op met Omroep Friesland Reclame. Haima, service en auto's, Koninklijke Damstra installatiegroep en Kunststof Kozijnenfabriek Heerenveen. Lokwens je de winnaars van de PC. Een goeie jong. Vanmorgen in we hier en daar een bui en verder nog geregeld de zinnen erbij. Maar die verleen in een beetje on terrein en wie het uit het algemeen beroen, maar benamen in het noordeerst nog een enkele bui. De west-noordwestenwind wie vlagerig, eerst nog zwak ontmatig, maar in een beetje matig want vrij krachtig boppelaan en soms krachtig in het kustgebied. En troch deze wind vielde de 18 rond 20 graden, soms wel een stukje frisser aan. Nou, jong en vannacht is het voor het grootste part droeg. In de lette nacht begint het bij de kust en IJsselmaardel wellicht terrein. De wind boppelaan jouwt een wat del en zo zakken de temperatuur daar rond een graad als 14. Nou, morgen zakken de wind wat verder aan en stiet er in de middag nog een zwak ontmatige west-noordwestenwind. Verder zet het spul tussen de zinnen, stapelwolken en buien gewoon terug en warmt het tussen de buien in op rond een graad als 20. En dat is toch enkele graden leger als normaal, want gewoon wij is het zo'n 23 graden. Nou, morgen is het dan weer meest droeg. Vreed en sneeuwen worden 2 dagen met lokaal de 9 mm. Want van de Noorse Zee af worden verskate steuringshuiskant opstuurd. En met name op vreed loeken de stevige buien uit, mogelijk met een klaptonger. En op sneeuwen rijdt het ook geregeld terug. Nou, verder stiert er een stevige noordwestenwind. Wind krijgt 4 en 4 voor Boppelaan, want 6 in het kustgebied. En is het betieren behoorlijk vlagerig.
Nou, het bloed fris, maar 18 graden. En zo zoen je best wel eens kennen dat de simmer het even dreigt. Nou, snij liep het in een beetje even terug te bloeien, maar in de joentijd volgt er alweer een eiersteuring. Tja, en zo liep het de simmer dus wel echt even in een dip te komen, want het bloed fris en we moeten het dus echt van de droege momenten hebben. Een hoffelijke jong verder. Oh, wat een klapper! Oh! We zullen wat nice doen. Op alle wedstrijddagen van het SKS-kampioenschap komen wij met de Omroep Friesland Scootje podcast. En de meesten die zeggen nou al... Oh, wat een klapper! Ze maakt je de hele share stikken natuurlijk. Het werk is die en ik viel me vrij. Ik zo naar die en de lang is naar mij. Het is een heerlijke rij. Waar sto bist en hoe sto dost. Sa's net hier, no was stil en no vertel. Het is een heerlijke rij. Het is een heerlijke rij. Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Service en Auto's. En welkom vanuit de Snitsemar. Joet wordt zield bij ter henne. Alweer de vierde wedstrijd van het SKS-kampioenschap 2024. Het wedstrijdverslag en het commentaar komt van Djoeke Kroeze. De 14 skippen van de scootjevloot binnen Delstrutsen in Terhenne van het smelle wetter van de Veenhoop en Jennewaard kunnen nou zield worden op het romme wetter van de Snitsemar. En het publiek zit al klaar op de kade. Klassementsleider Jennewaard is op het Gruttewetter net voortdurend de favoriet. Kenners denken dat het de scootjes van de Lemmer en misschien Grauw Joert wel in de topmaai draaien zullen. Maar er zijn meer kapers op de kust. En de camera die is Joert aan boord bij skipper Sietse Brouwer van Jereveen. En dus kunnen we die in detail volgen. En het scootje van Akram het eens 2 skippers aan boord. Johannes Meter, jeder skipper van Huzum, is de adviseur van zijn broer, skipper Pieter Meter. Nee, ik ben helaas als skipper en ik blijf de baas. Maar we doen altijd een overleg. Dat is toch het hele spelletje. Er zijn 16 man aan boord. En allemaal hebben we wel een mening. Maar als alle 16 man beginnen te praten, dan wordt een kippenhok. Dus de lijn ben duidelijk. Pieter is skipper, Johannes is adviseur. Wij overleggen en de rest moet volgen. De wedstrijdleider Saskia Westerhof kiest voor een gate. Van de start aan de kant van Terhenne varen de scootjes naar de Bobbenboei. En dan gaat het stuurbord om voor de wien richting de gate. En daarmee de skippers dan kiezen hokkerboeien nemen. En dat kan dan weer een heel spannend cruiseraak opsmieten. Het is dan ik dringen op de startlinie. Vlak voor het startschot binnen er al meerdere scootjes die het over de linie varen. Dat is het startschot. Maar er zijn al 4 volle scootjes over de startlinie. Dan wordt er 2 keer sketten en dat betekent een algehele waarom. Dan is er gewoon een valse start en moet er opnieuw starten worden. En de scootjes moeten dus weer waarom. Hier aan boord van het Jereveen. En ik bij de tweede start is het dringen onder start. Boppen in beeld gaat het helemaal mis. We kennen dat het heel goed zien, maar er is een onvaring en er zijn meerdere scootjes bij belutsen. Er moet help komen. Om boord bij Jereveen wordt roepen om de gele vlaggen en dat we dienen dat er medische hulp nodig is. Dit is het moment dat het misgaat. En het lijkt erop dat de scootjes van Huzum, Snits en Jereveen belutsen binnen bij een onvaring. Er komt hulpverlening op gang en de wedstrijd wordt stillijn voor onbepaalde tijd. Voor de tweede start toch blijken dat Snits, Huzum en Jennewaard net weer aan de start komen kennen. Duidelijk is dan dat skipper Jappie Visser een van de verwonnen is en ik zie de meter van het Huzumer scootje is verwonnen.
Bij de tweede start gaat het ik mis en hier zoeken we dan intussen naar de vierde start. Binnen al de scootjes die het onder start verschijnen en het bloot dringen. Want zoek je naar Grauw, die passen er helemaal net tussen. Er is geen ronde, zo raad je de boei en motten waarom en sluiten dan aan achter het wedstrijdveld. En dan is zelfs de vraag, waar komen er wolvoert uit de start? Nou, dat is in elk geval Heerenveen. En we zoeken daar dan ik nog Akrum en Langbar. En dan ben we op naar de Bobberse tonnen. En het lijkt erop dat Heerenveen goede zaken doet in dat eerste stuk van het cruiserek. De jouw zitten vlak achterom, we zoeken daar Langbar en ik de Lemmer nog bij. En dan is het de vraag, waar komt er als eerste bij die tonnen? Het lijkt erop dat dat Heerenveen is, maar daarachter de Jouwer en daarachter Akrum. En aan boord bij Heerenveen lijkt het alles onder controle als ze afvaren op die heegste tonnen. Maar daarachter dus de Jouwer en Akrum. En in het rak van de wien is mooi te zien hoe de top 3 om kop van het veld leidt. En ze binnen dan op wijs naar de gate. En bij die gate mag je skippers kiezen, hokker kansen kiezen. En we zullen zien hoe dat dan uitpakt. In elk geval gaat de Jouwer de ene kant op en Heerenveen de andere kant. En dan is het de vraag, welke tactiek pakt het beste uit? Er is grote concentratie onboord bij Heerenveen en de wien is nog aardig stevig, dus ze moeten er hut voor werken. En hier is het prachtig te zien. Daar komen ze van beide kanten. Je vooraan Heerenveen en bovenin zoeken we de Jouwer. En dan is de vraag waar het de beste kant is. We zoeken ze nou van dichtbij. De Jouwer hier voor in beeld en Heerenveen daar aan de andere kant. En ze binnen op wijs naar de tonnen. En dan is de grote vraag, waar komt er als eerste aan? En dat is Heerenveen. Zij lezen nog een kop van de wedstrijd. Maar Jouwer draait wel heel dichtbij. Daar gaan de nummers 1 en 2 van de wedstrijd op dit moment. En intussen is Grauw het een aardige opmars maken. Zij hier nog eens een valse start. Maar binnen intussen van het laatste plak opklommen naar een zegde plak op dat stuit in de wedstrijd. En het bloot een mooie zielerij daar op de Snitse Maar. Er binnen nog flinke vlagen en zo nou dan gaat het dan ook lekker scheef. De wisseling van de wacht die bad dan in het cruisrak naar de gate. De slag van de Jouwer liep het beter. En ja, Heerenveen verliest een plak en het is skipper Rinus de Jong van de Jouwer die de koppositie oorneemt. En Heerenveen mat dan dus in de achtervolging. En dan is de vraag, waar is de nummer 3? Die verschijnt hier in beeld. Het derde plak is intussen oornom toch de Lemmer. Dus we krijgen dan de Jouwer op 1, Heerenveen op 2 en Lemmer als derde je mooi achter elkaar daar op de Snitse Maar. Intussen luidt de finish er ook al in. De strijd is duidelijk strijden. De Weens kan de Jouwer net meer omgaan. Er is ook al flink gat, maar de nummer 2 nou, Heerenveen. En dus ben de Jouwers dus uit de schroeven. Zij zijn de grootste winnaar van de vierde wedstrijd. Heerenveen hebben dus de nummer 2 en de Lemmer maakt het de top 3 compleet. Ja, gemachtig hé. Godverdikke, wat een wedstrijd jong. Helemaal geweldig. Nou, ging dus eerst achter Heerenveen aan. Uiteindelijk heeft de beste voorbij gegaan. Hoe heeft dat dien? Nou ja, wederom eigenlijk hetzelfde als op Grauw. Het is al een wedstrijd wisseld. En nou, Heerenveen gaat op de voet naar die oren. En daar gingen wij achter. Wij gingen vaak naar de orenboei van de gate. En toen, ja, toen hingen we al. En waarom denk ik van, hij gaat er een heger. Ja, dus ja, dat is echt wat een mooie wedstrijd. Mooi voor u dat we het tweede plakje pakt en ik denk ik dit verzinnen. Prima. De begon is als eerste is een supermooie start. Wie het dreig om jou achter die te horen? Nou, die tweede loop, toen kozen zij wat een gunstigere kant. En nou ja, wij hebben eigenlijk die loop
de stuurboot boeien hebben eigenlijk net een moment goed gehouden. En dat was wel jammer. Toen konden ze het pakken. Maar dat is een wedstrijd, hè? Dat dient zij goed. Ja, Rinus de Jong met het jouwste scootje de Oorl thuis wint dus zijn tweede wedstrijd. En dat is heel knap, Gele. 12 van de fjouwen winnen. Ja, dat is heel best. Heel best. Zeker vanaf het begin erbij. Goeie start, goeie slagen, goed in de trim. Dus terug de winnaar voor Joert. Ja, hij zei het van, ik hoop dat ze mij nog heel lang bezetten als een outsider. Als een underdog. Maar dat is hij net meer, hè? Nee, dat denk ik net. Zeker als je twee keer een vliegende start hebt en als je die beide winnen, dan ben je zeker geen underdog meer. En dat is zeker een van de favorieten. Maar ja, dat ben je, ja. Dat ben je meer. Ja, nou, Jenna wordt een snits door het mij, dat denk je dan even gewoon. Dus dat is wel een beetje tekken hoe die wedstrijd. Maar alle lof voor Rinus en zijn bemanning. Maar die had gewoon heel goed in. Ondanks dat ze heel lang wachten moesten, hebben we nog 2 uur op het wetter. En dan zo'n start en zo'n wedstrijd zielen, echt heel goed. Het is wel een slijtageslag met het dan, hè? Voor die bemanning. Ja, ik koest het zeker in het laatste deel van de wedstrijd bij die onderton. Er was net één skip meer bij die het zeiler op tijd bij hier. En wat Roelof ik zei, eigenlijk was bij die ton al onder de wiel lezen. Maar dat is fysiek gewoon onmogelijk dan om dat nog voor elkaar te krijgen. En dat zegt het bij alle alven die nog in de wedstrijd winnen, daar slagen dat net om het op tijd rond te krijgen. Ja, en hebben ze mij de finish lang waar. Die gaat nou hoe de finish hinnen. Maar nog even hoe die start. Want het was natuurlijk een vreemde situatie. 4 keer, 3 keer koert net terug in. De 4e keer wie het wel bingo. Maar doet hij grauw helemaal mis. Ja, voor de start positioneerden ze zich al wat link boven het startskip. Eigenlijk op een lijn, in lijn met de startlijnen. Maar ja, de lijn nog gehoord. Zuidwest ook leidde nog. Daar kwam ze nog krak voor Del. En toen moeten ze hem ertussen prikken bij Lemmer en het bovenste tontje. Nou ja, daar weer net genoeg rond. Hè. Dus ja, iets te gretig. En Jasper houden dat gatje dicht. Ja, we moesten oer de tonnen, of 10 tonnen gewoon rondje draaien samen met de Zuidwesthoeken. Ja, en dan moet je achterom beginnen. We hadden de uitslag, hebben we eventjes de daguitslag op kaart. Op het eerste plak de Oerl thuis van de jouwer Rinus de Jong. Hij eindigt hier als allereerste voor het Jereveen. Dan op het derde plak de Lemmer. Akrum. Heel knap nog het 5e plak. Nou, die valse start van Grauw. Wordt zijn eindigt op plak Njoggen. En dan Langwaar. En op het 11e plak is het dan de hele mannen. En we eindigen bij plak Olver. Ja, dat is wat raar. Want normaal splitsen binnen er altijd 4. Maar ja, die orentraaierskoetjes, Huzum, Snits en Jennewoord, die ben net van start gaan. En dat is toch wat een tekken hoe deze wedstrijd. Nou ja, zeker wat Sitsen krijgt ik verteld. Hè. Ik ben hun aan boord gewonnen. Nou ja, Jappie die dan naar het ziekenhuis ging. Wel bij kennis gelukkig. Ja, goede berichten tijdens de wedstrijd. Maar ja, er was een tekken die door zijn wedstrijd heen hing. Klassementsleider Jan de Woord die er net bij is. Gelukkig terug averij en net terug persoonlijk letsel. Ja, de opstekker is tikken. Ja, nou ja, dat is op zich wel te repareren. Maar hopelijk is het met name bij het bemanningslid van Sitsen bij Jereveen en met Jappie van Snits. Nou, hopelijk herstelt dat wel goed. Goed zo. Nou, laten we positief afsluiten, Gele. Want ja, het heeft een hele lange middenwest. Net alleen nog voor de scootjes en voor de bemanning, maar ook voor u. Maar we hebben allemaal wel nog een hele mooie zielerij, Sjoen. Eerlijk is eerlijk. Ja, nou, ja, zeker. Prachtige zielerij, mijn prachtige baan. Ik heb verder een stuk, laat er mooi in. Er zit toch wel een gijp in en een koers kiezen. Ton verslepen ze nog wat. En ik denk net dat jouw enig, pas het laatste rakje, dat ze echt gerust zielt. Hè? Dat ze, want de spanning zit er nog steeds. Welke tonnen maar we nemen en ik pak dat dan goed uit. Nou, bij een Kramer had het goed uitzocht. Dwong Jereveen dan naar de oren. En daardoor kon zeker in het laatste kon ze de goede keuzes maken. En ja, prachtige wedstrijd en vol op street. En heel mooi om te zien. We hebben jouw wedstrijd nog een hier dus op Terhenne morgen. Dan zullen we op de Langwaarde weer. Dan gaan we machinaal naar Langwaard. Voor u zit het hele circus naar Langwaard daar. Ik zou zeggen, graag morgen. Dag. Dit programma waard mij mogelijk maken door Bouwgroep Dijkstra de Rasma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Service en Auto's. Snits maakt het hem kleer voor de Snitswieken. De tarriedings zijn in volle gang. En Sir Husterveen kan tevreden waarom zien op een mooie profronde. Dat en meer nice dadelijks in Friesland Youth.
Ook dat goede gevoel van de avondvierdaagse vasthouden? Als trotse hoofdsponsor helpen we het hele jaar door om wandelen makkelijker en leuker te maken. Ga naar asr.nl/aandewandel voor de leukste wandelroutes en ontdek ook bij welke producten je beloond kan worden voor wandelen. Dit doet ASR voor jou en een gezondere samenleving. ASR doet het. Oh, dat komt net binnen. Bart van Vleuten lijkt een transfer te gaan maken naar Ziggo. Noah. Ja, er is hier een droomstap naar Europees voetbal in de maak voor Van Vleuten. En hij kan er een fenomenale €500 aan overhouden. Zoals je ziet heeft hij deze move echt verdiend. Wat een topkijker. Rafael. Ja, geweldig nieuws voor beide partijen. Oh, wacht, ik zie beweging. Maak ook jouw toptransfer naar Ziggo Internet en TV. Bespaar tot €500 en geniet van al het Europees topvoetbal. Ziggo. Kom naar een winkel bij jou in de buurt of kijk op prominent.nu. Prominent, het draait om jou. Nieuwe Remescar wallen en donkere kringen. Kijk naar de verbluffende resultaten na slechts 2 minuten. Het voelt zijdezacht aan, zonder vervelend trekkerig gevoel. Nieuwe Remescar wallen en donkere kringen. Als je direct resultaat wilt. Kom op avontuur in Apenheul en spot alle 34 apensoorten met de gratis speurkaart. Apenheul, het leukste dagje uit tussen de apen. Goeiedag mevrouw, ik ben van de politie. Kan ik even binnenkomen? Kunt u zich legitimeren? Dat is vrij duidelijk, toch? Dus, zou ik even binnen mogen komen? Eén momentje. Is het een nepagent of is het oké? Check het via 112. Dus die persoon voor de deur is geen agent? Nee, dank je. Geen interesse. Laat ze niet binnen, wat ze ook verzinnen. Nu kinderkaartjes €15. Alleen op apenhul.nl. Vitepro helpt spieren en gewrichten soepel te houden. Bestel op vitepro.nl. Echt gezond slapen doe je pas op ons Decupré-matras. Wij zijn een Nederlands familiebedrijf en marktleider in de zorg. Wilt u ook goed slapen? Vraag dan vandaag een gratis slaapadvies aan op onze website. Of bel met een van onze professionals. Wij helpen u graag aan een betere nachtrust. De kaartverkoop begint. Pauw, snel! Jij denkt aan online tickets scoren, wij aan het snelste glasvezel-internet. Delta, aan alles gedacht. Het is zomer, tijd voor de giga zomerdeals. Ga voor 12 maanden lang glasvezel en tv, nu met unlimited entertainment, al vanaf €35 per maand. Kijk, die hebben de zomer in de bol. Check delta.nl. Feest op het Sjoekaloon. De winnaars van de 172e PC binnen bekend. En drokte in Snits, daar wordt alles klaarmaken voor de start van de Snitswieken. Goeie, dit is Friesland Joet, mooi het nieuws van woensdag 30 juli. Het parcours van Matten Bergsma, Hessel Postma en Pieter-Jan Leijenaar is de winnaar van de 172e PC. In de finale binnen ze te sterk voor Gert-Anne van der Bos, Teke Triemstra en Erwin Zielstra. Het is net gewoon. Goh, dit is echt ongelooflijk. Oh jemig. Ja, ongelooflijk is je haast foutloos in die finale. En Je wint foutloos. dit is ongelooflijk. Dit is echt ongelooflijk. Ja, Maarten zit als een vorst op te staan hier. En dan win je 4-0 van Bos. Het is ongelooflijk. Net normaal. Ja. Hoe is dat om op Zandwiers een PC te winnen, Maarten? Ja, dat scheelt een heel soort spanning. Dat wordt heel ophouden. Op 4-0 dan, je weet dat ze er altijd overom kunnen komen, maar dat weet je toch. Maar 4-0, een fantastisch gong, alle draaien. Ja, net normaal. Daalt het besef al een beetje? Nou, had ik dan net, ik snap er helemaal geen reet van. Maar ik keer die finale zou vliegen, man. Jezus. Dat vind je net normaal. Ik krijg al voel alles even samen van het hele seizoen. Godverdomme. Lekker, hè? Oh, man. Jongen. Maat, nee, geweldig op te slaan, jongen. Die sloeg ze om en herselijk, jongen. En dan doe ik mijn dinkie maar wat. Dat is toch geweldig, man.
De koning van de 122e PC is Marten Bergsma. Ook wezen, jongen. Muziek, merken en volop gezelligheid. Snits maakt het hem op voor de Snitswieken. Freed zet de 88e editie uit. We hebben een hartstikke goed dagprogramma. Waarbij er eigenlijk elke dag wel wat te beleven valt. Met hele leuke dingen. Hè? De rubberbootrace, yoga, cultuur, hardzeilbraderie, volleybal. Dat is nieuw dit jaar. Heel erg leuk. En dan hebben we speciaal een prikkelvrije middag. En op vrijdag hebben we nog het slotconcert. En net alleen ging de binnenstad weer druk werken. Ik op het starteiland binnen de taarriedingen in volle gang voor de zielwedstrijden op de Snitsermar. Aanmeldingen die zijn fors binnengestroomd dit jaar. Ja, en dat vraagt natuurlijk ook van het hele team hier op het eiland in het gereed maken weer veel werk. De plekken voor de jollen om te stallen, de haven klaargemaakt. En hier het hele festivalterrein is ook volop in voorbereiding. Ook de horeca in Snits en op het starteiland maakt het hem klaar voor een drokke weekend. We zijn een heel eind. We zijn met de laatste voorbereidingen bezig. En als alles doorgaat, dan verwachten we, als alles gaat zoals het nu gaat, verwachten wij morgenavond al klaar te zijn. Het hoofddoel is natuurlijk het zeilen en alles wat er op het water gebeurt. Maar daaromheen een hapje en een drankje is voor de mensen wel heel belangrijk en ook voor het vermaak. En is dit jullie eerste keer hier in Sneek? Ja, we gaan eigenlijk heel vaak naar Friesland toe. En dan gaan we 1 keer om de 4 jaar naar Engeland. Want waar komen jullie vandaan? Rotterdam. Wat vinden jullie het leukste aan zeilen? Gewoon dat je op het water bent en dat het soms ook wild is. Dus dat je dan avontuur hebt. En die avonturen en huddewien is ik weet de organisatie ophopend en ik verwacht het. Het wordt denk ik een evenement met veel wind. Dus het zal spectaculair zeilen worden. Vanuit het Van Roender is er hier een heel festival opgetuigd. Dus ook aan de wal veel muziek en vertrouwd feest. En dat vertrouwde feest kan de week verwacht zien de binnenstad van Snits. Wij zijn bezig met het verbreden van de Sneekweek. Ook om te zorgen dat we dan meer publiek kunnen bergen. En zo proberen we voor iedereen die hier naar Sneek toe komt of in Sneek woont, dat er in elk geval een programma is wat je leuk vindt. En dat je jezelf kan herkennen in de Sneekweek. Oude voorwerpenziekje en Sjen hokker soort groen het is. Een week lang om de ziekje-archeologen verskaten plakken op het Ameland. Dit om de baaien beter beschermen te kunnen. We doen archeologisch onderzoek in de dorpen Halm en Buren. En dat doen we omdat we een archeologische kaart van het eiland willen maken. En dat is een kaart waarop we aangeven waar archeologische resten verwacht worden, zeg maar. En door dat goed op kaart te zetten kunnen we die goed beschermen. En kunnen we ook bij toekomstige nieuwbouwprojecten en plannen daar rekening mee houden, zeg maar. Jouke Taken is een van de archeologen die aan het werk is op het eiland. We gaan eigenlijk op 1 punt zetten we de boor in de grond. Dan boren we best wel diep. En dan kijken we naar de verschillende lagen, die noteren we. En dan gaan we 50 meter verderop weer een boring zetten op dezelfde manier. En al die gegevens die worden aan het eind op een kaart gezet. En dan kunnen we wat zeggen over de verschillende bodems op de verschillende plekken. Ook de bewoners van het eiland mochten even zien bij het werk van de archeologen. Vroeger waren hier 4 eilandjes en later 3. En nu is het 1 eiland. En hoe dat allemaal tot stand gekomen is, dat is natuurlijk heel interessant. En dat vind ik heel mooi om dat te weten. Aan het eind van de week hopen we veel meer te weten over de verschillende bodems in en rondom de dorpen. Om eigenlijk de kaart veel gedetailleerder te kunnen maken waar we wel en niet archeologie kunnen verwachten hier. Het simmersintje, wat fietsers en je zit er lekker bij. Ja, maar dacht je dan? Dat maar wat dacht ik ha? Het is beter dan het rijwetter wat we een beetje hier in ieder geval. Een paar dagen na de Tour de France vindt in Sruusteveen alweer het volgende hutfietsevenement plak. De profronde. Als je 21 etappes, weet ik veel, 150 tot 180 kilometer in de benen hebt en dan 2 dagen rust en dan hier weer staat. Ja, ik vond het bizar. Hoe mooi is het dat de Tourhelden hier zo dichtbij zijn? Ja, dat is fantastisch. Ja, heel mooi. Ja, leuk. Heel mooi. Ja, we waren hier in Sruusteveen dus en ik moest het is graden, we al iets sponderen, dus voor dan meer. Dat probeer ik net. De steenental Gruttenam onder start. Van Harren is de Italiaan Jonathan Milan. Hij is de winnaar van de gele trui in de Tour de France.
I'm really happy to be here. Nice to do some underneath races of the Tour. Een oorlijke toertopper is Timon Arendsman. Een paar dagen geleden won hij nog zijn tweede etappe in de Tour. Nu viert hij zijn volgende succes. Hij wint de profronde van Roosterveen. Het is vooral hartstikke leuk om de Nederlandse fans te zien en wat mijn etappe-overwinningen teweeg hebben gebracht. Dus ja, ik vind het hartstikke leuk om hier te zijn en het enthousiasme van alle mensen te zien. Timon Arendsman! Het scootje van de Jouwer, maar skipper Rinus de Jong, had zijn tweede duivelwinning pakt dit SKS-kampioenschap. Dat baden op het wetter van Ter Henne. De eerste start van de wedstrijd wie al geheel valsk. Bij de tweede start keert Hieldan mis. Het scootje van Huzum kwam uit meerdere orenscootjes in onervaring. Daarbij rekken meerdere mensen verwoenen. Er zitten scootjes op elkaar. Oh. Gele vlag, ja, dat betekent dat het een gewonde is. Een gele vlag is een gewonde. Oei. 3 scootjes verlierten het wedstrijdwetter. Huzum, Snits en klassementsleider Jenne Wout. Hoe het krijgt komt met de punten van de uitvallen skippen is nog net bekend. Is Huzum. Wat is er mooi onder PC? Alles. Ja. Dat je mijn huid voor het laatste mooi doet. Oh, mijn huid doet voor het laatste mooi. Ik vind het gewoon prachtig. Traditie, de gezelligheid. Hartstikke mooi. En het is wel gewoon een hele leuke dag. Is het nog een beetje spannend, hè? Nou, ik let net heel goed op. Ik ben een grote liefhebber natuurlijk en vrijwilliger. Hè? Hebben we nog een mooie pet van die? Nou, joh, hebben we nog een mooie pet, hoor? Mijn maarten. Hier, die had de hele holle. En nou was de zinneklep. Ja. Nou, ik zie dat je hele leuke zonneklepjes hebt. En die wilt u graag hebben? Nou, heel graag, Lennart, natuurlijk. Ik moet zo'n ding hebben van mijn man. Nou, ik wil graag een klep. Want mijn vriendin die heeft mijn petje op. Meer van deze video's binnen te zien op de website, in de app en op de socials. Dit wie Friesland Joet. Ik wens je jou een noffelijke joen. Het is sale bij Bamigo. Met kortingen tot maar liefst 50%. Voel Bamigo en voel het verschil. Mis je kans niet en bestel nu op bamigo.com. Nergens om je te verstoppen. Niemand om je te beschermen. Door het vuur. De nieuwe thriller in de verslavende Helen Gray-serie van M.J. Arledge ligt nu in de boekhandel. Hoe wist je nou dat het zou stoppen met regenen? Ik werd geholpen. Er zijn 124 banen nodig om het weer te voorspellen. En er is één plek waar je ze allemaal vindt. Ga naar Randstad.nl. Randstad, partner voor talent. Door het vuur van M.J. Arledge ligt nu in de boekhandel. Onder andere bij Brunner. Ik wist niet dat er überhaupt een supplement bestond om mijn spieren en gewichten soepel te houden. Toen heb ik een onderzoek gedaan, ik heb op internet gekeken, bij vrienden gevraagd. En zodoende kwam ik bij VitaPro terecht. Ik gebruik het nou zo'n 2 jaar. Het bevalt me helemaal prima en ik blijf er ook lekker mee doorgaan. De nieuwe formule van VitaPro. Goed voor spieren en gewrichten. Bestel het vernieuwde VitaPro nu voor maar €9,95 op vitapro.nl. Tranquilo, tranquilo. Hey, dat is onze stilo. Mij krijg je niet gek. Zo, Chico. Tranquilo. Met het allerlekkerste zomerassortiment van Jumbo. Voor het hotste koppel van het feest. Voor die prijs. Jumbo. Bestel het vernieuwde VitaPro nu voor maar €9,95 op vitapro.nl. Deze week bij Jumbo. Vanaf €35 boodschappen. Een gratis pak Knor wereldgerecht Griekse kofta. Let op is op. Jumbo. Goeiedag mevrouw, ik ben van de politie. Kan ik even binnenkomen? Kunt u zich legitimeren? Dat is vrij duidelijk, toch? Dus, zou ik even binnen mogen komen?
momentje. Is het een nepagent of is het oké? Check het via 112. Dus die persoon voor de deur is geen agent? Nee, dank je. Geen interesse. Laat ze niet binnen, wat ze ook verzinnen. Een hoortoestel kan zo een paar duizend euro kosten. Wat? Dat is maatwerk, hoor je dat? Dat kost geld. En daarom hebben we ons eigen merk ontwikkeld. Advance. Die wordt ook helemaal op maat gemaakt en naar uw wensen afgestemd. Wat het kost? 0 euro. Iedereen goed horen. Daar zorgen we voor. Specsavers. Je leven wordt beter met Summer Sale Madness bij Beter Bed. Met tot 50% korting op bedden, matrassen, beddengoed. Je kunt het zo gek niet bedenken. Kom langs of shop direct op beterbed.nl. Een goeie jong. Vanmorgen in we hier en daar een bui en verder nog geregeld de zinnen erbij. Maar die verleent in een beetje onterrein en wie het uit het algemeen beroen, maar benamen in het maat eerst nog een enkele bui. De west-noordwestenwind wie vlagerig, eerst nog zwak ontmatig, maar in een beetje matig want vrij krachtig boppelaan en soms krachtig in het kustgebied. En troch deze wind vielde de 18 rond 20 graden, somtijden wel een stukje frisser aan. Nou, jong en vannacht is het voor het grootste part droeg. In de lette nacht begint het bij de kust en IJsselmaardel wellicht te regnen. De wind boppelaan jouwt een wat del en zo zakken de temperatuur daar rond een graad als 14. Nou, morgen zakken de wind wat verder aan en stiet er in de middag nog een zwak ontmatige west-noordwestenwind. Verder zet het spul tussen de zinnen, stapelwolken en buien gewoon terug en warmt het tussen de buien in op rond een graad als 20. En dat is toch enkele graden lager als normaal, want gewoon wij is het zo'n 23 graden. Nou, morgen is het dan weer meest droeg. Vreed en sneeuwen worden 2 dagen met lokaal de 9 mm. Want van de Noorse Zee af worden verskaarde steurings opstuurd. En benamelijk op vreed loeken de stevige buien uit, mogelijk maar een klaptonger. En op sneeuwen rijdt het ook geregeld terug. Nou, verder stiet er een stevige noordwestenwind. Wind krijgt 4 en 4 voor Boppelaan, rond 6 in het kustgebied. En is het betieren behoorlijk vlagerig. Nou, het bloed fris, maar 1820 graden. En zo zul je best wel eens kennen dat de simmer het even dreig het. Nou, snij liet het in de middag even droog te bloeien, maar in de joentijd volgt er alweer een eiersteuring. Tja, en zo liet het de simmer toch wel echt even in een dip te komen, want het bloed fris en we moeten het toch echt van de droege momenten hebben. En nog vloeken we jong verder. Oh, wat een klapper! Oh! De Silver Nijsband. Op alle wedstrijddagen van het SKS-kampioenschap komen wij met de Omroep Friesland Scootje podcast. En de meesten die zeggen nou al, oh, wat een klapper! Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Service en Auto's. En welkom vanuit de Snitsemar. Juwet Wittersield bij Terhenne. Alweer de 4e wedstrijd van het SKS-kampioenschap 2024. Het wedstrijdverslag en het commentaar komt van Djoeke Kroeze. De 14 skippen van de scootjevloot binnen Delstrutsen in Terhenne van het smelle wetter van de Veenhoop en Jennewaard kunnen nou zield worden op het rommewetter van de Snitsemar. En het publiek zit al klaar op de kade. Klassementsleider Jennewaard is op het grote wetter net voor het dadelijks de favoriet. Kennis denken dat het de scootjes van de Lemmer en misschien Grauwjoerd wel in de topmaai draaien zullen. Maar er zijn meer kapers op de kust. En de camera die is aan boord bij skipper Sietse Brouwer van Jereveen. En dus kunnen we die in detail volgen. En het scootje van Akram heeft eens 2 skippers aan boord. Johannes Meter, jeder skipper van Huzum, is de adviseur van zijn broer, skipper Pieter Meter. Nee, ik ben helaas als skipper en ik blijf de baas. Maar we doen altijd een overleg. Dat is toch het hele spelletje. Er zijn 16 man aan boord. En allemaal hebben we wel een mening. Maar als alle 16 man beginnen te praten, dan wordt een kippenhok. Dus de lijn ben duidelijk. Pieter is skipper, Johannes is adviseur. Wij overleggen en de rest moet volgen. De wedstrijdleider Saskia Westerhof kiest voor een gate. Van de start aan de kant van Terhenne varen de scootjes naar de Boppenboei. En dan gaat het stuurboot om voor de wien richting de gate.
En daarmee de skippers dan kiezen hokkerboezen nemen. En dat kan dan weer een heel spannend cruiseraak opsmieten. Het is dan ik dringen op de startlinie. Vlak voor het startschot binnen er al meerdere scootjes die het oer de line varen. Dat is het startschot, maar er zijn al 4 volle scootjes oer de startlinie. Dan wordt er 2 keer sketten en dat betekent een algehele waarom-rop. Dan is er gewoon een valse start en moet er opnieuw starten worden. En de scootjes moeten dus weer waarom. Hier aan boord van het JRV. En ik bij de tweede start is het dringen onder start. Boppen in beeld gaat het helemaal mis. We kennen dat het heel goed zien, maar er is een onvaring en er zijn meerdere scootjes bij belutsen. Er moet help komen. Onboord bij JRV wordt roepen om de gele vlaggen en dat we dienen dat er medische hulp nodig is. Dit is het moment dat het misgaat. En het lijkt erop dat de scootjes van Huzum, Snits en JRV belutsen binnen bij een onvaring. Er komt hulpverlening op gang en de wedstrijd wordt stilijn voor onbepaalde tijd. Voor de tweede start toch blijken dat Snits, Huzum en Jennewaard net weer aan de start komen kennen. Duidelijk is dan dat skipper Jappie Visser een van de verwonnen is en ik zie de meter van het Huzumerscootje is verwonnen. Bij de tweede start gaat het ik mis en hier zullen we dan intussen naar de vierde start. Binnen al de scootjes die het onder start verschijnen en het bleef dringen. Want zie je naar Grauw, die passen daar helemaal net tussen. Er is geen ronde, zo raad je de boei en motten waarom en sluiten dan aan achter het wedstrijdveld. En dan is zelfs de vraag waar komen er Wolfwood uit de start? Nou, dat is in elk geval JRV. En we zullen daar dan ik nog Akrum en Langbar. En dan ben we op naar de Bobberse tonnen. En het lijkt erop dat JRV een goede zaken doet in dat eerste stuk van het cruiserek. De jouw zitten vlak achterom, we zullen daar Langbar en ik de lemmer nog bij. En dan is het de vraag, waar komt er als eerste bij die tonnen? Het lijkt erop dat dat JRV is, maar daarachter de Jouwer en daarachter Akrum. En aan boord bij JRV lijkt het alles onder controle als ze afvaren op die heegste tonnen. Maar daarachter dus de Jouwer en Akrum. En in het rak van de wien is mooi te zien hoe de top 3 op kop van het veld leidt. En ze binnen dan op wijs naar de gate. En bij die gate mag je skippers kiezen, hokker kansen kiezen. En we zullen zien hoe dat dan uitpakt. In elk geval gaat de Jouwer de ene kant op en JRV de andere kant. En dan is de vraag welke tactiek pakt het beste uit. Er is grote concentratie onboord bij JRV en de wien is nog aardig stevig, dus ze moeten er hut voor werken. En hier is het prachtig te zien. Daar komen ze van beide kanten. Je vooraan JRV en bovenin zeggen we de Jouwer. En dan is de vraag waar het de beste kant is. We zeggen snel van dichtbij. De Jouwer hier voor in beeld en JRV daar aan de oorkant. En ze binnen op wijs naar de tonnen. En dan is de grote vraag waar komt er als eerste aan. En dat is JRV. Zij lezen nog een kop van de wedstrijd. Maar Jouwer draait wel heel dichtbij. Daar gaan de nummers 1 en 2 van de wedstrijd op dit moment. En intussen is Grauw het een aardige opmars maken. Ze hier nog eens een valse start. Maar binnen intussen van het laatste plak opklommen naar een zegde plak op dat stuit in de wedstrijd. En het bleef een mooie zielerij daar op de Snitse Maar. Er binnen nog flinke vlagen en zo nou, dan gaat het dan lekker scheef. De wisseling van de wacht die bad dan in het cruiseraak naar de gate. De slag van de Jouwer liep het beter. En ja, JRV verliest een plak en het is skipper Rinus de Jong van de Jouwer die de koppositie oorneemt. En JRV maakt dan dus in de achtervolging.
En dan is de vraag, waar is de nummer 3? Die verschijnt hier in beeld. Het tweede plak is intussen oornom terug de Lemmer. Dus we krijgen dan Jouwer op 1, Heerenveen op 2 en Lemmer als derde je mooi achter elkaar daar op de Snitse Mar. Intussen laat de finish er ook al in. De strijd is duidelijk strijden. De Weens kan de Jouwer net meer omgaan. Er is ook al flink gat, maar de nummer 2 nou, Heerenveen. En dus ben de Jouwers dus de schroeven. Zij zijn de grootste winnaar van de vierde wedstrijd. Heerenveen hebben dus de nummer 2 en de Lemmer maakt het de top 3 compleet. Ja, machtig hé. Godverdikke, wat een wedstrijd jong. Helemaal geweldig. Nou, ging dus eerst achter Heerenveen hoor, uiteindelijk heeft de beste voorbij gaan. Hoe heeft dat dien? Nou ja, wederom eigenlijk hetzelfde als op Grauw. Het is al een wedstrijd wisseld. En nou, Heerenveen kijkt de voet naar die oren. En daar gingen wij achter. Wij gingen vaak naar de orenboy van de gate. En toen, toen hingen we al. En waarom denk ik van, mij gaat er een heger, ja. Dus dat is fantastisch. Wat een mooie wedstrijd. Mooi voor u dat we hier het tweede plakje pakt en ik denk ik dit verzinnen. Prima. De begon is als eerste is een supermooie start. Wie het dreig om jou achter die te horen? Nou, die tweede loop, toen kozen zij wat een gunstigere kant. En wij hebben eigenlijk die loop, de stuurboot, boeien, hebben hem eigenlijk net een moment goed te horen. En dat was wel jammer. Toen konden ze het pakken. Maar dat is een wedstrijd, hè? Dat dient zij goed. Ja, Rinus de Jong maar het jouwste scootje de Oorl thuis wint dus zijn tweede wedstrijd. En dat is heel knap, Gele. 12 van de fjouwen winnen. Ja, dat is heel best. Heel best. Zeker vanaf het begin erbij. Goeie start, goeie slagen, goed in de trim. Dus terug de winnaar voor Joert. Ja, hij zei het van, ik hoop dat ze mij nog heel lang bezetten als een outsider. Als een underdog. Maar dat is hij net meer, hè? Nee, dat denk ik net. Zeker als je twee keer vliegende start hebt en die beide winnen, dan ben je zeker geen underdog meer. En dat is zeker een van de favorieten. Maar ja, dat ben je, ja. Dat ben je meer. Ja, nou, Jenna wordt een snits door met mij, dat denk je dan even gewoon. Dus dat is wel een beetje tekken hoe die wedstrijd. Maar alle lof voor Rinus en zijn bemanning. Maar die had gewoon heel goed in. Ondanks dat ze heel lang wachten moesten, hebben we nog 2 uur op het wetter. En dan zo'n start en zo'n wedstrijd zielen, echt heel goed. Het is wel een slijtageslag met het dan, hè? Voor die bemanning. Ja, ik koest het zeker in het laatste deel van de wedstrijd bij die onderton. Er was net één skip meer bij die het zeiler op tijd bij hier. En wat Roelof ik zei, eigenlijk was bij die ton al onder de lezen. Maar dat is fysiek gewoon onmogelijk dan om dat nog voor elkaar te krijgen. En dat zegt het bij alle halve die nog in de wedstrijd winnen, daar slagen dat net om het op tijd rond te krijgen. Ja, en hebben mij de finish lang waar. Die gaat hoe de finish hinnen. Maar nog even hoe die start. Want het was natuurlijk een vreemde situatie. Hè. 4 keer, 3 keer koert net terug in. De 4e keer wie het wel bingo. Maar doet ze Grauw helemaal mis? Ja, voor de start positioneerden ze zich al wat link boven het startskip. Eigenlijk op een lijn, in lijn met de startlijnen. Maar ja, de lijn nog gehoord. Zuidwest ook leidde nog. Daar kwam ze nog krak voor Del. En toen moeten ze hem ertussen prikken bij Lemmer en het bovenste tontje. Nou ja, daar weer net genoeg rond. Hè. Dus ja, iets te gretig. En Jasper houden dat gatje dicht. Ja, we moesten oer de tonnen, of 10 tonnen gewoon rondje draaien samen met de Zuidwest ook. Ja, en dan moet je achterom beginnen. We hadden de uitslag, hebben we eventjes de daguitslag op kaart. Op het eerste plak de Oereltuus van de Jouwer, Rinus de Jong. Hij eindigt hier als allereerste voor Heerenveen. Dan op het derde plak de Lemmer, Akrum. Heel knap nog het 5e plak, naar die valse start van Grauw. Woordzijn eindigt op plak Njoggen en dan Langwaar. En op het 11e plak is het dan de hele mannen. En we eindigen bij plak Olver. Ja, dat is wat raar. Want normaal splitsen binnen er altijd 4. Ja. Maar ja, die oorentrijskoetjes, Huzum, Snits en Jennewoord, die binnen het van start gaan. En dat is toch wat een tekken hoe deze wedstrijd.
Nou ja, zeker wat Sietse krijgt ik verteld. Hè. Ik ben hun onboord gewonnen. Nou ja, Jappie die dan naar het ziekenhuis ging. Bij kennis gelukkig. Ja, goede berichten tijdens de wedstrijd. Maar ja, er was een tekken die door zijn wedstrijd heen hing. Klassementsleider die aan de woord die er net bij is. Gelukkig terug averij en net terug persoonlijk letsel. De opstekker is stikken. Ja, nou ja, dat is op zich wel te repareren. Maar hopelijk is het met name bij het bemanningslid van Sietse bij Heerenveen en met Jappie van Snits. Nou, hopelijk herstelt dat wel goed. Goed zo. Nou, laten we positief afsluiten, Gele. Want ja, het heeft een hele lange middenwest. Net alleen nog voor de scootjes en voor de bemanning, maar ook voor u. Maar we hebben allemaal wel nog een hele mooie zielerij, Sjoen. Eerlijk is eerlijk. Ja, nou, ja, zeker. Prachtige zielerij, mijn prachtige baan. Ik heb via de wienstuk er mooi in. Zit toch wel een gijp in. En een koers kiezen. Ton verslepen ze nog wat. En ik denk net dat jouw pas het laatste rakje dat ze echt gerust zielt. Hè? Dat ze, want de spanning zit er nog steeds. Welke tonnen maar we nemen. En ik pak dat dan goed uit. Nou, bij een Kramer had het goed uitzacht. Dwong Heerenveen dan naar de oren. En daardoor kon ze zeker in het laatste kon ze de goede keuzes maken. En ja, prachtige wedstrijd. En vol op street. En heel mooi om te zien. We hebben jouw wedstrijd nog een hier dus op Terhenne morgen. Dan zullen we op de Langwaarde wereld. Dan gaan we machinaal naar Langwaard. Voor u zit het hele circus naar Langwaard daar. Ik zou zeggen, graag morgen. Dag. Dit programma waard mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drasma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Service en Auto's. Snits maakt hem kleer voor de Snitswieken. De tarriedings zijn in volle gang. En Sir Husterveen kan tevreden waarom zien op een mooie profronde. Dat en meer nice dadelijks in Friesland Joet. Haima Service en Auto's, Koninklijke Damstra Installatiegroep en Kunststof Kozijnenfabriek Heerenveen lokwensje de winnaars van de PC. Je hebt een huis aan het water en wilt dit verkopen. Dan zoek je een makelaar die wonen aan water op waarde weet te schatten. En dat binnen wij, de experts van wonenaanwater.nl. De keeper van uw huis had u al voen. Nou dan nog. Wonenaanwater.nl. Goeie, op het wetter ben ik gek op wien. En Rijn, doch maar net zo volle. We beginnen geheipen! Nu zit ik lekker warm en droog. Terug Kunststof Casino van KKFA op het Heerenveen. Verdikke me, dat hier ik wel wat minder kind. Kunststof Casino van KKFH. Een Fries product. Dat is wel hoffelijk. Je krijgt gratis horn on te mij 31 augustus bij ons van Casino. Feest op het Sjoekeloon. De winnaars van de 172e PC binnen bekend. En drokte in Snits, daar wordt alles klaarmaken voor de start van de Snitswieken. Goeie, dit is Friesland Joet, mooi het nieuws van maandag 30 juli. Het parcours van Matten Bergsma, Hessel Postma en Pieter-Jan Leijenaar is de winnaar van de 172e PC. In de finale binnen ze te sterk voor Gert-Anne van der Bos, Teke Triemstra en Erwin Zielstra. Het is net gewoon. Goh, dit is echt ongelooflijk. Oh jee. Ja, ongelooflijk is je haast foutloos in die finale. En je wint foutloos. Dit is ongelooflijk. Dit is echt ongelooflijk. Ja, Maarten zit als een vorst op te staan hier. En dan win je 4-0 van Bos. Dit is ongelooflijk. Net normaal. Ja, hoe is dat om op Zandvoort een PC te winnen, Maarten? Nou, dat scheelt een heel soort spanning. Dat wordt heel hard. Op 4-0 dan, ja, wist, je weet dat ze er altijd overom kunnen komen, maar dat weet je toch. Maar ja, 4-0, een fantastisch gong, alle draaien. Ja, net normaal. Daalt het besef al een beetje? Nou, eigenlijk nog net. Ik snap er helemaal geen reet van. Maar ik keer die finale zelf vliegen, man. Jezus. Het
vind je net normaal. Krijg al voel alles even samen voor het hele seizoen. Godverdomme. Lekker hè? Oh man, jongen. Maat nee, geweldig op te slaan, jongen. Die sloeg ze om en herselijk, jongen. En dan doe ik mijn dinkie maar wat. Dat is toch geweldig, man. De koning van de 122e PC is Maarten Bergsma. Ook wees hier, hè? Muziek, merken en volop gezelligheid. Snits maakt het hem op voor de Snitswieken. Vreed zet de 88e editie uit. We hebben een hartstikke goed dagprogramma. Waarbij er eigenlijk elke dag wel wat te beleven valt. Met hele leuke dingen. Hè? De rubberbootrace, yoga, cultuur, hardzeilbraderie, volleybal. Dat is nieuw dit jaar. Heel erg leuk. En dan hebben we speciaal een prikkelvrije middag. En op vrijdag hebben we nog het slotconcert. En net alleen ging de binnenstad weer druk werken. Ik op het starteiland binnen de taarriedingen in volle gang voor de zielwedstrijden op de Snitsermar. Aanmeldingen die zijn fors binnengestroomd dit jaar. Ja, en dat vraagt natuurlijk ook van het hele team hier op het eiland in het gereed maken weer veel werk. De plekken voor de jollen om te stallen, de haven klaargemaakt. En hier het hele festivalterrein is ook volop in voorbereiding. Ook de horeca in Snits en op het starteiland maakt het hem klaar voor een drokke week. We zijn een heel eind. We zijn met de laatste voorbereidingen bezig. En als alles doorgaat, dan verwachten we, als alles gaat zoals het nu gaat, verwachten wij morgenavond al klaar te zijn. Het hoofddoel is natuurlijk het zeilen en alles wat er op het water gebeurt. Maar daaromheen een hapje en een drankje is voor de mensen wel heel belangrijk en ook voor het vermaak. En is dit jullie eerste keer hier in Sneek? Ja, we gaan eigenlijk heel vaak naar Friesland toe. En dan gaan we 1 keer om de 4 jaar naar Engeland. Want waar komen jullie vandaan? Rotterdam. Wat vinden jullie het leukste aan zeilen? Gewoon dat je op het water bent en dat het soms ook wild is. Dus dat je dan avontuur hebt. En die avonturen en huddewien is ik weet de organisatie ophopend en ik verwacht het. Het wordt denk ik een evenement met veel wind. Dus het zal spectaculair zeilen worden. Vanuit het Van Roender is er hier een heel festival opgetuigd. Dus ook aan de wal veel muziek en vertrouwd feest. En dat vertrouwde feest kan de week verwacht zien de binnenstad van Snits. Wij zijn bezig met het verbreden van de Sneekweek. Ook om te zorgen dat we dan meer publiek kunnen bergen. En zo proberen we voor iedereen die hier naar Sneek toe komt of in Sneek woont, dat er in elk geval een programma is wat je leuk vindt. En dat je jezelf kan herkennen in de Sneekweek. Oude voorwerpen ziekje en Sjen hokker soort groen het is. Een week lang om de ziekje archeologen verskaten plakken op het Ameland. Dit om de baaien beter beschermen te kunnen. We doen archeologisch onderzoek in de dorpen Holm en Buren. En dat doen we omdat we een archeologische kaart van het eiland willen maken. En dat is een kaart waarop we aangeven waar archeologische resten verwacht worden, zeg maar. En door dat goed op kaart te zetten kunnen we die goed beschermen. En kunnen we ook bij toekomstige nieuwbouwprojecten en plannen daar rekening mee houden, zeg maar. Jouke Taken is een van de archeologen die aan het werk is op het eiland. We gaan eigenlijk op 1 punt zetten we de boor in de grond. Dan boren we best wel diep. En dan kijken we naar de verschillende lagen, die noteren we. En dan gaan we 50 meter verderop weer een boring zetten op dezelfde manier. En al die gegevens die worden aan het eind op een kaart gezet. En dan kunnen we wat zeggen over de verschillende bodems op de verschillende plekken. Ook de bewoners van het eiland mochten even zien bij het werk van de archeologen. Vroeger waren hier 4 eilandjes en later 3. En nu is het 1 eiland. En hoe dat allemaal tot stand gekomen is, dat is natuurlijk heel interessant. En dat vind ik heel mooi om dat te weten. Aan het eind van de week hopen we veel meer te weten over de verschillende bodems in en rondom de dorpen. Om eigenlijk de kaart veel gedetailleerder te kunnen maken waar we wel en niet archeologie kunnen verwachten hier. Het simmersintje, wat fietsers en je zit er lekker bij. Ja, maar dacht je dan? Dat mag we toch ik ha? Het is beter dan het rijwetter waar we een beetje hier in ieder geval. Een paar dagen na de Tour de France vindt in Sruusteveen alweer het volgende hutfietsevenement plak. De profronde. Als je 21 etappes, weet ik veel, 150 tot 180 kilometer in de benen hebt en dan 2 dagen rust en dan hier weer staat. Ja, ik vond het bizar. Hoe mooi is het dat de tourhelden hier zo dichtbij zijn? Ja, dat is fantastisch. Ja, heel mooi. Ja, leuk. Heel mooi. Ja, we waren hier in Sruusteveen, dus
En ik moest je weet, het is graden, we al iets sponderen, dus we worden dan meer. Dat hij een probleem net. Er staan een tal grote naam onder start. Een van hen is de Italiaan Jonathan Milan. Hij is de winnaar van de gele trui in de Tour de France. I'm really happy to be here. Nice to do some underneath races of the Tour. Een andere toertopper is Timon Aresman. Een paar dagen geleden won hij nog zijn tweede etappe in de Tour. Nu viert hij zijn volgende succes. Hij wint de profronde van Roosterveen. Het is vooral hartstikke leuk om de Nederlandse fans te zien en wat mijn etappe-overwinningen teweeg hebben gebracht. Dus ja, ik vind het hartstikke leuk om hier te zijn en het enthousiasme van alle mensen te zien. Timon Aresman! Het scootje van de Jouwer, maar skipper Rinus de Jong, had zijn tweede duivelwinning pakt dit SKS-kampioenschap. Dat baadde op het wetter van Ter Henne. De eerste start van de wedstrijd wie al geheel valsk. Bij de tweede start keert Hyundai mis. Het scootje van Huzum kwam uit meerdere orenscootjes in onervaring. Daarbij rekken meerdere mensen verwoenen. Er zitten scootjes op elkaar. Oh. Gele vlag jaren erop. Dat betekent dat het een gewonde is. Een gele vlag is een gewonde. Oei. Drie scootjes verlierten het wedstrijdwetter. Huzum, Snits en klassementsleider Jenne Wout. Hoe het krijgt komt met de punten van de uitvallen skippen is nog net bekend. Daar is Uzen. Wat is er mooi onder PC? Alles. Ja. Dat je hem ooit voor het laatst mooi doet. Oh, mijn huid doet voor het laatst mooi. Ik vind het gewoon prachtig. Traditie, de gezelligheid. Hartstikke mooi. En het is wel gewoon een hele leuke dag. Is het nog een beetje spannend, hè? Nou, ik let net heel goed op. Ik ben een grote liefhebber natuurlijk en vrijwilliger. Hè? Krijg je nog een mooie pet van die? Nou, joh, hebben we nog een mooie pet, hoor. En mijn maat. Hier, die had de kele hollen. En nou was de zinneklep. Ja. Nou, ik zie dat je hele leuke zonneklepjes hebt. En die wilt u graag hebben? Nou, heel graag, Lennart, natuurlijk. Ik moest zo'n ding hebben van mijn man. Nou, ik wil graag een klep. Want mijn vriendin die heeft mijn petje. Meer van deze video's binnen te zien op de website, in de app en op de socials. Dit wie Friesland Joet. Ik wens je jou een noffelijke joen. Op safari in het eigen Friesland. Hey, een van de 5 grootste invasieve exoten in Friesland. De Japanse duizendknoop. Ik meld hem direct. Help je de Friese natuur door invasieve planten te spotten met de SIF-app. Tjerk. Yo, Freek. Wat moet jij hebben? Frikandel speciaal, kipcorn. Doe maar ja, dat met. heel lekker, maar ik heb het over die bestelling van Raadsma vanmorgen. De webshop van Raadsma. Moa's Farsonoeren besteld, dezelfde dag nog bezorgen. IJzerhandel Raadsma. 25.000 producten, 10 vlug gratis leveren. Haima, service en auto's, Koninklijke Damstraat installatiegroep en Kunststof Kozijnenfabriek Heerenveen. Lokwens je de winnaars van de PC. Een goeie jong. Van de morgen in we hier en daar een bui en verder nog geregeld de zinnen erbij. Maar die verleent in een beetje on terrein en wie het uit het algemeen beroen, maar benamen in het maat eerst nog een enkele bui. De west-noordwestenwind wie vlagerig, eerst nog zwak ontmatig, maar in een beetje matig want vrij krachtig boppelaan en soms krachtig in het kustgebied. En troch deze wind viel de 18 rond 20 graden, soms wel een stukje frisser aan.
Jong en vannacht is het voor het grootste part droeg. In de lette nacht begint het bij de kust en IJsselmaardel wellicht te regnen. De windboppelaan jouwt een wat del en zo zakken de temperatuur daar rond een graad als 14. Nou, morgen zakken de wind wat verder aan en stiet er in de middag nog een zwak ontmatige west-noordwestenwind. Verder zet het spul tussen de zinnen, stapelwolken en buien gewoon terug en warmt het tussen de buien in op rond een graad als 20. En dat is toch enkele graden leger als normaal, want gewoon wij is het zo'n 23 graden. Nou, morgen is het dan weer meest droeg. Vreed en sneeuwen worden 2 dagen, maar lokaal de 9 mm. Want van de Noorse Zee af worden verskate steurings opstuurd. En bij name op Vreed loeken de stevige buien hoor, mogelijk maar een klaptonger. En op sneeuwen rijdt het ook geregeld terug. Nou, verder stiert er een stevige noordwestenwind. Wind krijgt 4 en 4 voor Boppelaan, rond 6 in het kustgebied. En is het betieren behoorlijk vlagerig. Nou, het bloed fris, maar 1822 graden. En zo zul je best wel eens kennen dat de simmer het even dreigt. Nou, snij liet het in de middag even droog te bloeien, maar in de joentijd volgt er alweer een eiersteuring. Tja, en zo liet het de simmer toch wel echt even in een dip te komen, want het bloed fris en we moeten het dus echt van de droege momenten hebben. En nog vloeken we verder. Oh, wat een klapper! Oh! We zullen het nijstband. Op alle wedstrijddagen van het SKS-kampioenschap komen wij met de Omroep Friesland Scootje podcast. En de meesten die zeggen nou al... Oh, wat een klapper! Nou, kist u zien naar een avontuur van Koning Hert en Harry Hasse. Hier in het bos, met een koning Hert en zijn lakij, is Harry Hasse soms als ze spul, meestal is het goed. Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Service en Auto's. En welkom vanuit de Snitsemar. Joet wordt zield bij ter henne. Alweer de 4e wedstrijd van het SKS-kampioenschap 2024. Het wedstrijdverslag en het commentaar komt van Djoeke Kroeze. De 14 skippen van de scootjevloot binnen Delstrutsen in Terhenne van het smelle wetter van de Veenhoop en Jennewaard kunnen nou zield worden op het romme wetter van de Snitsemar. En het publiek zit al klaar op de kade. Klassementsleider Jennewaard is op het grote wetter net voortdurend de favoriet. Kenners denken dat het de scootjes van de Lemmer en misschien Grauw Joert wel in de topmaai draaien zullen. Maar er zijn meer kapers op de kust. En de camera die is Joert aan boord bij skipper Sietse Brouwer van Heerenveen. En dus kunnen we die in detail volgen. En het scootje van Akram het eens 2 skippers aan boord. Johannes Meter, jeder skipper van Huzum, is de adviseur van zijn broer, skipper Pieter Meter. Nee, ik ben helaas als skipper en ik blauw de baas. Maar we doen altijd een overleg. Dat is toch het hele spelletje. Er zijn 16 man aan boord. En allemaal hebben we wel een mening. Maar als alle 16 man beginnen te praten, dan wordt een kippenhok. Dus de lijn ben duidelijk. Pieter is skipper, Johannes is adviseur. Wij overleggen en de rest moet volgen. De wedstrijdleider Saskia Westerhof kiest voor een gate. Van de start aan de kant van Terhenne varen de scootjes naar de Boppenboei. En dan gaat het stuurbord om voor de wien richting de gate. En daarmee de skippers dan kiezen hokkerboeien nemen. En dat kan dan weer een heel spannend cruiseraak opsmieten. Het is dan ik dringen op de startlinie. Vlak voor het startschot binnen er al meerdere scootjes die het over de linie varen. Dat is het startschot. Maar er zijn al 4 volle scootjes over de startlinie. Dan wordt er 2 keer sketten en dat betekent een algehele weromrop. Dan is er gewoon een valse start en moet er opnieuw starten worden. En de scootjes moeten dus weer waarom. Hier aan boord van het Heerenveen. En ik bij de tweede start is het dringen onder start. Boppen in beeld gaat het helemaal mis. We kennen dat het heel goed zien, maar er is een onvaring en
er binnen meerdere scootjes bij belutsen, er moet help komen. Onboord bij Heerenveen wordt geroepen om de gele vlaggen en dat we dienen dat er medische hulp nodig is. Dit is het moment dat het misgaat. En het lijkt erop dat de scootjes van Huzum, Snits en Heerenveen belutsen binnen bij een onvaring. Er komt hulpverlening op gang en de wedstrijd wordt stilijn voor onbepaalde tijd. Voor de tweede start toch blijken dat Snits, Huzum en Jennewaard net weer aan de start komen kennen. Duidelijk is dan dat skipper Jappie Visser een van de verwonnen is en ik zie de meter van het Huzumerscootje is verwonnen. Bij de tweede start gaat het ik mis en hier zoeken we dan intussen naar de vierde start. Binnen al de scootjes die het onder start verschijnen en het bloot dringen. Want zoek je naar Grauw, die passen er helemaal net tussen. Er is geen ronde, zo raad je de boei en motten waarom en sluiten dan aan achter het wedstrijdveld. En dan is zelfs de vraag, waar komen er wolvoert uit de start? Nou, dat is in elk geval Heerenveen. En we zoeken daar dan ik nog Akrum en Langbar. En dan ben we op naar de Bobberse tonnen. En het lijkt erop dat Heerenveen goede zaken doet in dat eerste stuk van het cruiserek. De jouw zitten vlak achterom, we zoeken daar Langbar en ik de Lemmer nog bij. En dan is het de vraag, waar komt er als eerste bij die tonnen? Het lijkt erop dat dat Heerenveen is, maar daarachter de Jouwer en daarachter Akrum. En aan boord bij Heerenveen lijkt het alles onder controle als ze afvaren op die heegste tonnen. Maar daarachter dus de Jouwer en Akrum. En in het rak van de wien is mooi te zien hoe de top 3 op kop van het veld leidt. En ze binnen dan op wijs naar de gate. En bij die gate mag je skippers kiezen, hokker kansen kiezen. En we zullen zien hoe dat dan uitpakt. In elk geval gaat de Jouwer de ene kant op en Heerenveen de andere kant. En dan is het de vraag, welke tactiek pakt het beste uit? Er is grote concentratie onboord bij Heerenveen en de wien is nog aardig stevig, dus ze moeten er hut voor werken. En hier is het prachtig te zien. Daar komen ze van beide kanten. Je vooraan Heerenveen en bovenin zoeken we de Jouwer. En dan is de vraag waar het de beste kant is. We zoeken ze nou van dichtbij. De Jouwer hier voor in beeld en Heerenveen daar aan de andere kant. En ze binnen op wijs naar de tonnen. En dan is de grote vraag, waar komt er als eerste aan? En dat is Heerenveen. Zij lezen nog een kop van de wedstrijd. Maar Jouwer draait wel heel dichtbij. Daar gaan de nummers 1 en 2 van de wedstrijd op dit moment. En intussen is Grauw het een aardige opmars maken. Zij hier nog eens een valse start. Maar binnen intussen van het laatste plak opklommen naar een zegde plak op dat stuit in de wedstrijd. En het bloot een mooie zielerij daar op de Snitse Maar. Er binnen nog flinke vlagen en zo nou dan gaat het dan lekker scheef. De wisseling van de wacht die bad dan in het cruisrak naar de gate. De slag van de Jouwer liep het beter. En ja, Heerenveen verliest een plak en het is skipper Rinus de Jong van de Jouwer die de koppositie oorneemt. En Heerenveen mat dan dus in de achtervolging. En dan is de vraag, waar is de nummer 3? Die verschijnt hier in beeld. Het tweede plak is intussen oornom toch de Lemmer. Dus we krijgen dan de Jouwer op 1, Heerenveen op 2 en Lemmer als tweede je mooi achter elkaar daar op de Snitse Maar. Intussen luidt de finish er ook al in. De strijd is duidelijk strijden. De Weens kan de Jouwer net meer omgaan. Er is ook al flink gat, maar de nummer 2 nou, Heerenveen. En dus ben de Jouwers dus uit de schroeven. Zij zijn de grootste winnaar van de vierde wedstrijd. Heerenveen hebben dus de nummer 2 en de Lemmer maakt het de top 3 compleet. Ja, gemachtig hé. Godverdikke, wat een wedstrijd jong. Helemaal geweldig. Nou, gang dus eerst achter Heerenveen aan uit
uiteindelijk heeft de beste voorbij gaan. Hoe heeft dat dien? Nou ja, wederom eigenlijk hetzelfde als op Grauw. Het is eigenlijk een wedstrijd wisseld. En Heerenveen gaat op de voet naar die oren. En daar gingen wij achter. Wij gingen vaak naar de orenboy van de gate. En toen, toen hingen we al. En waarom denk ik van, ik hoor er een heger. Ja, dus dat is fantastisch. Wat een mooie wedstrijd. Mooi voor u dat we hier het tweede plakje pakt. En ik denk ik dit verzinnen. Prima. De begon is als eerste is een supermooie start. Wie het dreig om jou achter die te horen? Nou, die tweede loop, toen kozen zij wat de gunstigere kant. En wij hebben eigenlijk die loop, de stuurboot, boeien, hebben hem eigenlijk net een moment goed gehouden. En dat was wel jammer. Toen konden ze het pakken. Maar dat is een wedstrijd. Dat dient zij goed. Ja, Rinus de Jong met het jouwste scootje de Oorl thuis wint dus zijn tweede wedstrijd. En dat is heel knap, Gele. 12 van de 4 winnen. Ja, dat is heel best. Heel best. Zeker vanaf het begin erbij. Goeie start, goeie slagen, goed in de trim. Dus terug de winnaar voor Joert. Ja, hij zei het van, ik hoop dat ze mij nog heel lang bezetten als een outsider. Als een underdog. Maar dat is hij net meer, hè? Nee, dat denk ik net. Zeker als je twee keer een vliegende start hebt en als je die beide winnen, dan ben je zeker geen underdog meer. En dat is zeker een van de favorieten. Maar ja, dat ben je, ja. Dat ben je meer. Dat ben je meer, ja. Ja, nou, Jenna wordt een snits door het mij, dat denk je dan even gewoon. Dus dat is wel een beetje tekken hoe die wedstrijd. Maar alle lof voor Rinus en zijn bemanning. Maar die had gewoon heel goed in. Ondanks dat ze heel lang wachten moesten, hebben we nog 2 uur op het wetter. En dan zo'n start en zo'n wedstrijd zielen, echt heel goed. Ja, het is wel een slijtageslag met het dan, hè? Voor die bemanning. Ja, ik koest het zeker zien. Zeker in het laatste deel van de wedstrijd bij die onderton. Er was net één skip meer bij die het zeiler op tijd bij hier. Wat Roelof ik zei, eigenlijk was bij die ton al onder de wiel lezen. Maar dat is fysiek gewoon onmogelijk dan om dat nog voor elkaar te krijgen. En dat zegt het bij alle alven die nog in de wedstrijd winnen, daar slagen dat net om het op tijd rond te krijgen. Ja, en hebben ze mij de finish lang waar. Die gaat nou hoe de finish hinnen. Maar nog even hoe die start. Want het was natuurlijk een vreemde situatie. 4 keer, 3 keer goed net terug in. De 4e keer wie het wel bingo. Maar doet ze Grauw helemaal mis. Ja, voor de start positioneren ze zich al wat link boven het startskip. Eigenlijk op een lijn, in lijn met de startlijnen. Maar ja, de lijn nog gehoord. Zuidwest ook leidde nog. Daar kwam ze nog krak voor Del. En toen moeten ze hem ertussen prikken bij Lemmer en het bovenste tontje. Nou ja, daar weer net genoeg rond. Hè. Dus ja, iets te gretig. En Jasper houden dat gatje dicht. Ja, moesten oer de tonnen, of 10 tonnen gewoon rondje draaien samen met de Zuidwesthoeken. Ja, en dan moet je achterom beginnen. We hadden de uitslag, hebben we eventjes de Duitslag op kaart. Op het eerste plak de Oerl thuis van de jouwer Rinus de Jong. Hij eindigt hier als allereerste voor het Heerenveen. Dan op het 3e plak de Lemmer. Akrum. Heel knap nog het 5e plak. Nou, die valse start van Grauw. Wordt zijn eindigt op plak 9 en dan Langwaar. En op het 11e plak is het dan de hele mannen. En we eindigen bij plak 11. Ja, dat is wat raar. Want normaal splitsen binnen er altijd 4. Ja. Maar ja, die orentraaienskoetjes, Huzum, Snits en Jennewoord, die binnen het van start gaan. En dat is toch wat een tekken hoe deze wedstrijd. Nou ja, zeker wat Sitsen krijgt ik verteld. Hè. Ik ben hun aan boord gewonnen. Nou ja, Jappie die dan naar het ziekenhuis ging. Wel bij kennis gelukkig. Ja, goede berichten tijdens de wedstrijd. Maar ja, er was een tekken die door zijn wedstrijd heen hing. Klassementsleider Jan de Woord die er net bij is. Gelukkig toch averij en net toch persoonlijk letsel. Ja, de opstekker is tikken. Ja, nou ja, dat is op zich wel te repareren. Maar hopelijk is het met name bij het bemanningslid van Sitsen bij Heerenveen en met Jappie van Snits. Nou, hopelijk herstelt dat wel goed. Goed zo. Nou, laten we positief afsluiten, Gele. Want ja, het heeft een hele lange middenwest. Net alleen nog voor de scootjes en voor de bemanning, maar ook voor u. Maar we hebben al met al wel nog een hele mooie zielerij, Sjoen. Eerlijk is eerlijk. Ja, nou, ja, zeker. Prachtige zielerij, mijn prachtige baan. Ik heb verder een stuk, laat er mooi in. Er zit toch wel een gijp in en een koers kiezen. Ton verslepen ze nog wat. En ik denk net dat jouw enig pas het laatste rakje dat ze echt gerust zielt. Hè? Dat ze, want de spanning zit er nog steeds. Welke tonnen maar we nemen en ik pak dat dan goed uit. Nou, bij een Kramer had het goed uitzocht. Dwong Heerenveen dan naar de oren. En daardoor kon zeker in het laatste kon ik de goede keuzes maken.
En ja, prachtige wedstrijd en vol op strijd. En heel mooi om te zien. We hebben jouw wedstrijd nog hier dus op terrein Moon. Dan zullen we op de Langwaarde weer om. Dan gaan we machinaal naar Langwaard. Voor u zit het hele circus naar Langwaard daar. Ik zou zeggen, graag ontmoen. Dag. Dit programma waard mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rasma, FB Oranjewoud, Rabobank en HMA Service en Auto's. Snits maakt het hem kleer voor de Snitswieken. De tarriedings zijn in volle gang. En Sir Husterveen kan tevreden waarom zien op een mooie profronde. Dat en meer nice dadelijks in Friesland Youth. Zo fijn dat pa en ma in hun eigen huis kunnen blijven wonen. Dicht bij de kleinkinderen. Kijk, hier zijn we aan het vissen, pa. Heb je die hengel nog, opa? Kies ook een traplift op maat. Vraag het gratis informatiepakket aan op otolift.nl. Vitepro is vernieuwd. Probeer het nu zelf op vitepro.nl. Ook een traplift op maat? Vraag het informatiepakket aan op otolift.nl. Je koelkast. Hij slurpt stroom, is net te krap en hij is lelijk. Kies dus voor een koelkastabonnement bij Coolblue. Dat is een superzuinige koelkast voor een vast bedrag per maand. Vandaag besteld, morgen koelen. Coolblue. Alles voor een glimlach. Kijk, de oprichters van Specsavers. Die hadden een visie. Iedereen moet goed kunnen horen. Wat zegt hij? Maar ja, een hoortoestel kan zo een paar duizend euro kosten. Ja, dat is schrikken, hè? Dat is maatwerk, hoor je dan. Dat kost geld. En daarom hebben we ons eigen merk ontwikkeld. Advance. Die wordt ook helemaal op maat gemaakt en naar uw wensen afgestemd. Maar is toch heel betaalbaar. We noemen dat maatwerk voor iedereen. Wat dat kost? 0 euro. 0 euro? Ja, dat hoort u goed, ja. Iedereen goed horen. Daar zorgen we voor. Specsavers. Wisberg Stielkoeling. Houdt koude lucht langer vast, waardoor jij energie bespaart. Zoals met deze koelvriescombinatie voor $19,99 per maand. Huur hem op coolblue.nl. Mom and Dad and the twins getting ready for a scary movie. And Dad's not ready at all. Buckle up, big guy. It does not get better from here. M&M's. It's more fun together. Je leven wordt beter met Summer Sale Madness bij Beter Bed. Met tot 50% korting op bedden, matrassen, beddengoed. Je kunt het zo gek niet bedenken. Kom langs of shop direct op beterbed.nl. Wilt u onze hoorinnovaties vrijblijvend uitproberen? Kom dan langs tijdens de Beter Horen Innovatieweken. Ontdek onze nieuwste hoorinnovaties met nog betere aanpassing aan uw omgeving. Dat is de Beter Horen belofte. Maak een gratis afspraak op beterhoren.nl. Meer delen, meer lachen, meer liefde. Beleef meer met je smartphone, want het is Mobile Mania. De 128 gig Samsung Galaxy A56 met Let's Go Mobile. Nu voor €189, plus een Tab A9 cadeau. Mediamarkt. Dompel je onder in het Zweden van de vroege 20e eeuw. In de nieuwe historische roman van Corina Boman. Dromen van een nieuw begin ligt nu in de boekhandel. Het is sale bij Bamigo. Met kortingen tot maar liefst 50%. Voel Bamigo en voel het verschil. Mis je kans niet en bestel nu op bamigo.com. De nieuwe Corina Boman ligt nu in de boekhandel. Onder andere bij Bruna. Feest op het Sjoekaloon. De winnaars van de 172e PC binnen bekend. En drokte in Snits, daar wordt alles klaarmaken voor de start van de Snitswieken. Goejoe, dit is Friesland Youth, mooi het nieuws van woensdag 30 juli. Het parcours van Marten Bergsma, Hessel Postma en Pieter-Jan Leijenaar is de winnaar van de 172e PC. In de finale binnen ze te sterk voor Gert-Anne van der Bos, Teke Triemstra en Erwin Sielstra. Het is net gelopen. Goh, dit is echt ongelooflijk. Oh jee. Ja, ongelooflijk is je haast foutloos in die finale. En... Je wint foutloos.
Dit is ongelooflijk. Dit is echt ongelooflijk. Ja, Maarten zit als een vorst op te staan hier. En dan win je 4-0 van Bos. Dit is ongelooflijk. Net normaal. Ja, hoe is dat om op Zandvoort een PC te winnen, Maarten? Ja, dat scheelt een heel soort spanning. Dat we het erop houden. Op 4-0 dan, je weet dat ze er altijd overom kunnen komen, maar dat weet je toch. Maar 4-0, fantastisch gang, alle draaien. Ja, net normaal. Daalt het besef al een beetje? Nou, ik snap er helemaal geen reet van. Maar ik keer die finale zout vliegen, man. Jezus. Dat vind je net normaal. Trek op voel alles even samen voor het hele seizoen. Godverdomme. Lekker, hè? Oh, man. Jongen. Maat, nee, geweldig op te slaan, jongen. Die sloeg ze om en herselijk, jongen. En dan doe ik mijn dinkie maar wat. Dat is toch geweldig, man. De koning van de 122e PC is Maarten Bergsma. Ook wezen, jongen. Muziek, merken en volop gezelligheid. Snits maakt het hem op voor de Snits Wieken. Freed zet de 88e editie uit. We hebben een hartstikke goed dagprogramma. Waarbij er eigenlijk elke dag wel wat te beleven valt. Met hele leuke dingen. Hè. De rubberbootrace, yoga, cultuur, hardzeilbraderie, volleybal. Dat is nieuw dit jaar. Heel erg leuk. En dan hebben we speciaal een prikkelvrije middag. En op vrijdag hebben we nog het slotconcert. En net alleen ging de binnenstad weer druk werken. Ik op het starteiland binnen de tariedingen in volle gang voor de zielwedstrijden op de Snitsermar. Aanmeldingen die zijn fors binnengestroomd dit jaar. Ja, en dat vraagt natuurlijk ook van het hele team hier op het eiland in het gereed maken weer veel werk. De plekken voor de jollen om te stallen, de haven klaargemaakt. En hier het hele festivalterrein is ook volop in voorbereiding. Ook de horeca in Snits en op het starteiland maakt het een kleer voor een drokke wieken. We zijn een heel eind. We zijn met de laatste voorbereidingen bezig. En als alles doorgaat, dan verwachten we, of als alles gaat zoals het nu gaat, verwachten wij morgenavond al klaar te zijn. Het hoofddoel is natuurlijk het zeilen en alles wat er op het water gebeurt. Maar daaromheen een hapje en een drankje is voor de mensen wel heel belangrijk en ook voor het vermaak. En is dit jullie eerste keer hier in Sneek? Ja, we gaan eigenlijk heel vaak naar Friesland toe. En dan gaan we 1 keer om de 4 jaar naar Engeland. Want waar komen jullie vandaan? Rotterdam. Wat vinden jullie het leukste aan zeilen? Gewoon dat je op het water bent en dat het soms ook wild is. Dus dat je dan avontuur hebt. En die avonturen en huddewien is ik weet de organisatie ophopend en ik verwacht het. Het wordt denk ik een evenement met veel wind. Dus het zal spectaculair zeilen worden. Vanuit het Van Roender is hier een heel festival opgetuigd. Dus ook aan de wal veel muziek en vertrouwd feest. En dat vertrouwde feest kan de week verwacht zien de binnenstad van Snits. Wij zijn bezig met het verbreden van de Sneekweek. Ook om te zorgen dat we dan meer publiek kunnen bergen. En zo proberen we voor iedereen die hier naar Sneek toe komt of in Sneek woont, dat er in elk geval een programma is wat je leuk vindt. En dat je jezelf kan herkennen in de Sneekweek. Oude voorwerpen ziekje en Sjen hokker soort groen het is. Een week lang om de ziekje archeologen verskaten plakken op het Ameland. Dit om de baaien beter beschermen te kunnen. We doen archeologisch onderzoek in de dorpen Halm en Buren. En dat doen we omdat we een archeologische kaart van het eiland willen maken. En dat is een kaart waarop we aangeven waar archeologische resten verwacht worden, zeg maar. En door dat goed op kaart te zetten kunnen we die goed beschermen. En kunnen we ook bij toekomstige nieuwbouwprojecten en plannen daar rekening mee houden, zeg maar. Jouke Taken is een van de archeologen die aan het werk is op het eiland. We gaan eigenlijk op 1 punt zetten we de boor in de grond. Dan boren we best wel diep. En dan kijken we naar de verschillende lagen, die noteren we. En dan gaan we 50 meter verderop weer een boring zetten op dezelfde manier. En al die gegevens die worden aan het eind op een kaart gezet. En dan kunnen we wat zeggen over de verschillende bodems op de verschillende plekken. Ook de bewoners van het eiland mochten even zien bij het werk van de archeologen. Vroeger waren hier 4 eilandjes en later 3. En nu is het 1 eiland. En hoe dat allemaal tot stand gekomen is, dat is natuurlijk heel interessant. En dat vind ik heel mooi om dat te weten. Aan het eind van de week hopen we veel meer te weten over de verschillende bodems in en rondom de dorpen.
Om eigenlijk de kaart veel gedetailleerder te kunnen maken waar we wel en niet archeologie kunnen verwachten hier. Het simmersintje, wat fietsers en je zit er lekker bij. Ja, maar dacht je dan? Dat maar wat dacht ik ha? Het is beter dan dat rijwetter wel een beetje hier in ieder geval. Een paar dagen na de Tour de France vindt in Sruusterveen alweer het volgende hutfietsevenement plak. De profronde. Als je 21 etappes, weet ik veel, 150 tot 180 kilometer in de benen hebt en dan 2 dagen rust en dan hier weer staat. Ja, ik vond het bizar. Hoe mooi is het dat de Tourhelden hier zo dichtbij zijn? Ja, dat is fantastisch. Ja, heel mooi. Ja, leuk. Heel mooi. Ja, we hier in Sruusterveen dus... En ik moet zeggen, in 21 graden, we al iets sponderen, dus we worden dan meer. Dat probleem net. Er staan een tal grote naam onder start. Van Harren is de Italiaan Jonathan Milan. Hij is de winnaar van de gele trui in de Tour de France. I'm really happy to be here. Nice to do some underneath races after Tour. Een andere toertopper is Timon Arendsman. Een paar dagen geleden won hij nog zijn tweede etappe in de Tour. Nu viert hij zijn volgende succes. Hij wint de profronde van Sruusterveen. Het is vooral hartstikke leuk om de Nederlandse fans te zien en wat mijn etappeoverwinningen teweeg hebben gebracht. Dus ja, ik vind het hartstikke leuk om hier te zijn en het enthousiasme van alle mensen te zien. Timon Arendsman! Het scootje van de Jouwer, maar skipper Rinus de Jong, had zijn tweede duivelwinning pakt dit SKS-kampioenschap. Dat baden op het wetter van Ter Henne. De eerste start van de wedstrijd wie al geheel valsk. Bij de tweede start keert Hieldan mis. Het scootje van Huzum kwam uit meerdere oren-scootjes in onervaring. Daarbij rekken meerdere mensen verwoenen. Er zitten scootjes op elkaar. Oh. Gele vlag hier erop. Dat betekent dat het een gewonde is. Een gele vlag is een gewonde. Oei. Drie scootjes verlierten het wedstrijdwetter. Huzum, Snits en klassementsleider Jenne Wout. Hoe het krijgt komt met de punten van de uitvallenskippen is nog net bekend. Is Uzum. Wat is er mooi onder PC? Alles. Ja. Ik dat je hem ooit voor het laatst mooi doet. Oh, mijn huid doet voor het laatst mooi. Ik vind het gewoon prachtig. Traditie, de gezelligheid. Hartstikke mooi. En het is wel gewoon een hele leuke dag. Is het nog een beetje spannend, hè? Nou, ik let net heel goed op. Ik ben een grote liefhebber natuurlijk en vrijwilliger, hè. Krijgen we nog een mooie pet van die? Nou, joh, hebben we nog een mooie pet, hoor. Mijn maat. Hier, die heeft de hele holle. En nou was de zinneklep. Ja. Nou, ik zie dat je hele leuke zonneklepjes hebt. En die wilt u graag hebben? Nou, heel graag, Lennart, natuurlijk. Ik moet zo'n ding hebben van mijn man. Nou, ik wil graag een klep. Want mijn vriendin die heeft mijn petje op. Meer van deze video's binnen te zien op de website, in de app en op de socials. Dit wie Friesland Joet. Ik wens je jou een noffelijke joen. Perfecte smaak en voeding. Katten spinnen meer met Whiskas. Nergens om je te verstoppen. Niemand om je te beschermen. Door het vuur. De nieuwe thriller in de verslavende Helen Gray-serie van M.J. Arledge ligt nu in de boekhandel. Tranquilo, tranquilo. Hey, dat is onze stilo. Mij krijg je niet gek. Zo, Chico. Tranquilo. Met het allerlekkerste zomerassortiment van Jumbo. Voor het hotste koppel van het feest. En dat voor die prijs. Jumbo. Door het vuur van M.J. Arledge ligt nu in de boekhandel. Onder andere bij Brunner. Het is zomer en die proef je samen met Jumbo. Deze week Sissi en Crystal Clear. Nu 1+1 gratis. Jumbo. Je lijf is gemaakt om te bewegen. Maar naarmate we ouder worden, kunnen je spieren en gewrichten wel wat extra ondersteuning gebruiken. Ter aanvulling op gezonde voeding bevat VitePro ingrediënten die je helpen om je spieren en gewrichten soepel te houden.
93% van onze klanten zou Vitepro aanraden aan anderen. Dus probeer het vernieuwde Vitepro nu zelf voor maar €9,95. Bestel op vitepro.nl. Om je deze zomer weer helemaal op te laden, hoef je niet naar een ver land. Dat doe je lekker thuis, in je nieuwe Alping. Trakteer jezelf op de beste slaap. Nu tot 20% zomervoordeel. Kom naar een van onze winkels of kijk op alping.nl. Bestel het vernieuwde Vitepro nu voor maar €9,95 op vitepro.nl. Vieze vaat wordt weer schoon. Wash en finish, wat een droom. Like a boss. Stop met spoelen, zelfs de pan. Bespaar water, heel goed plan. Wash en finish, samen sterk. Stralend schoon is ons werk. Nu bij Youfone 30 gig voor maar €5 per maand. En gratis aansluiten. Bekijk alle deals op youfone.nl. Je hebt nog maar 1 dag. Jojo. Rosefield. Horloges en sieraden. Tijd voor iets bijzonders. Shop nu op rosefield.com. Ook dat goede gevoel van de avondvierdaagse vasthouden? Als trotse hoofdsponsor helpen we het hele jaar door om wandelen makkelijker en leuker te maken. Ga naar asr.nl/aandewandel voor de leukste wandelroutes en ontdek ook bij welke producten je beloond kan worden voor wandelen. Dit doet ASR voor jou en een gezondere samenleving. ASR doet het.